Geen een die weet hoe oud dat bist. Geen een die weet wat al precies wist. Ze komen die overal teugen, meestal half zat. Dan bist de oudste stapper van een stad. Dus ziet ze regelmatig, ze worden niet graag oud. Wat anderen van hun denken, dat laat ze niet meer koud. Ik weet het ze goed, want ik het zelf ook had. Ik was de oudste stapper van een stad. Geen een die wist hoe oud dat was. Geen een die wist dat zonder bril niks meer was. Maar af en toe, al is het is nog zo glad, ben ik de oudste stapper van een stad. Omroep Friesland. De Frieske Top 100. De mannen wie kleer, de nacht stil en zoel, de zee wie rustig en glad. Mijn fam ging van huis om mij voor te gaan. Vier wij van de grote stad. De bloemen bloeiden wilderig en ik nam mijn leven bij de hand. Want vier wij de mooiste bloem van mij, wie de roos van het Frieske land. En waar ik wie in de East of de West. En soms in het Nederland in de strijd. Een steun en trist, wie zij dan voor mij. In eenzaam en verdrietelijke tijd. De wegen botsten scheen skip en ik koer geweld net meer op. Maar het vanke dat de storm toch stiet, die de roos van het Frieske land. Wie de roos van het Frieske
Nummer 98 in de Frieske Top 100. De top en twelsjongers en de roos van het Frieske land. Omroep Friesland. De Frieske Top 100. Origineel komt al uit 1800 nog wat leuk. Dan heet het The Rose of Allendale. En dit versje is toch gitarist Dickie Riemersma oerzetten in het Friesk. En daarin zou maar de top en twelsjongers succes maken. Al zien ze verliezen hier wel wat heger in de list. Plak 84 en nou dus 98. Ja, een bijzonder moment. Want we binnen onkaam. On de eerste nije binnenkommer in de Frieske Top 100. En daarvoor bel ik even met Andries de Boer. Goedemorgen, Andries. Goedemorgen, Ja, goedemiddag. Ja, ik zit helemaal nog in de muziek met stijl. Want vorige keer, vliegende weekend, ik ze wat op de telefoon, in muziek met dro. Ja, ik hoor al alleen. Ja, want toen ziet je hem in het programma, maar de Nijse revue van Koos Vertellen vanzelfs. Ja. En het versje wat in de Frieske Top 100 zit, die had er alles mee te krijgen, hè? Alles, ja. Ja. En je hebt heel wat actie viert. En het is slagen, dus eerst maar eens even lookweens gedaan. Ja, tegen dank. Ja, want dit is eigenlijk net samen wat speciaal voor de Nijse revue. Hij hem dit versje maken, een cd maken. Hoe gaat het in zijn werk? Vertel er nog eens even hoe. Nou, we kregen, bij de tarriering kregen we een stukje prachtig mooie muziek, Skreund Rotseert Nauta. Met tekst van Geert Hager en toen dachten we voort, hier maar we wat met waan. En daarom hebben we een cd-opname ervan. Ja, en de revueploeg Koos Vertellen, dat is eigenlijk dat is een traditie, want alle jaren vier je hem de revue op. De eerste helemaal hongen, maar in het hier je hem gewoon terug, hè? Wij hadden nog 4 miljoen, dat ben de eerste 2 weken in januari. Ja, en het hiet onder de Tilste Tour en het had al iets te krijgen met het jaar 2018, want dan zitten we in het jaar van de Culturele Hartfest. Juist, ja. Nou, en daar ga je hem dus dit van maken. En dan, nou, het had vertuten die in. Want je hem in de Frieske Top 100. Hoe viel dat? Ja, geweldig. We hebben natuurlijk een protoverwaarding om het vier te krijgen. Maar het is slagen. Ja. Nou, we kunnen nog heel lang over praten, maar het mooiste is zelfs om je product, je noeste arbeid er te draaien, hoor net. Dat zou geweldig wezen, ja. Nou, kondig hem zelf gewoon, want je hem zien op nummer 98. De stuurder is van die. Ging. Oké, dan komt hier nou uit Friesland van de revueploeg Koos Vertellen. Wat is een koos zonder bootje? Wat is een koos zonder heer? Dat is kurven zonder lansje, als boeter zonder breer. Wat is een stal zonder grotten? Wat is een stal zonder stront? Dat is Friesland zonder bokken, als een broek zonder kont. Dus Friesland is zo mooi, dus Friesland is mijn thuis. Wil het altijd zo blauwe, Friesland is van ons. Tussen maar en rijden viel ik mij even vrij. Ik ben een man van Friesland, ik ga in meer bij. Wat is een pool zonder lippen? Wat is een pool zonder sfeer? Dat is een berger zonder wipper, als berger zonder bleer. Wat zijn de scootjes zonder maren? Wat zijn de scootjes zonder zwart? Is de melk zonder baren, grutte bier zonder zwart. Dus Friesland is zo mooi, dus Friesland is mijn thuis. Wil het altijd zo blauwe, Friesland is van ons. Tussen maar en rijden viel ik mij even vrij. Ik ben een berg van Friesland, ik ga in de weg bij. Wat is een veld zonder lippen? Wat is een veld zonder skries? Dat is vetter zonder skippen, als pial zonder ries. Wat is een keersen zonder wandje? Wat is een keersen zonder wand? Is minder zonder valsje, als een bal zonder kant. Dus Friesland is zo mooi, dus Friesland is mijn thuis. Wil het altijd zo blauwe, Friesland is van ons. Tussen maar en rijden viel ik mij even vrij. Ik ben een berg van Friesland, ik ga in de weg bij. Dus Friesland is zo mooi, dus Friesland is mijn thuis. Wil het altijd zo blauwe, Friesland is van ons. Tussen maar en rijden viel ik mij even vrij. Ik ben een berg van Friesland, ik ga in de weg bij.
Friesland zonder Friesen, wat is Friesland zonder Rus? Willen altijd samen blijven, Friesland is voor us. Wat is Friesland zonder Friesen, wat is Friesland zonder Rus? Willen altijd samen blijven, Friesland is voor us. Willen altijd samen blijven, Friesland is voor us. Ah ja, de eerste nije binnenkomer in de Frieske Top 100 van de revue ploeg Constatille en Uus Friesland. Omroep Friesland. De Frieske Top 100. Of zo'n joch, Stieter. Traditie, hè, die Frieske Top 100. Wat echt een traditie is, maar altijd, nou, dat is... Ja, ik vind het altijd echt wel mooi, hè. Kabit zitten. Maar ik mag het altijd wel lezen hoor. Nou, want vooral bij dit waar. Ik ga lezen net hoor, maar Timo, je hebt hem maar bot denk ik, of net Timo? Ja, Arjen, die heb ik ook inderdaad. Geef maar even naar onderen alle. Ja, dat zie je wel, hè. De lezers on. En dat mat ik wel. Hier, op het loon. Hier in de Grijden, in Serhuizen. We hebben binnen. Werd natuurlijk mij karbiet zitten wordt. Het is een traditie. Het is een beetje als een huwelijk. Het je bij elkaar. Oud en karbiet zitten. En het doet hier mij een hele grote ploeg. Er stiet hier een speciale tinte. Daar kunnen mensen een beetje opwarmen. Het is vanzelf natuurlijk hartstikke meer waar. Hier hebben we de meesten al correct waljekoeken kregen. Dat hebben ze kregen van de wethouder, Jouke Spoelstra van de gemeente Achtkarspelen. Nou, schitterend is dat hij hier het waar even trotseert. Maar werd het natuurlijk al hier omgiet. Maar Altenij is natuurlijk van de meesten hier het karbietjitten. Ja, Jan Posma, dat is het opwarmen als vastzitter van die ploeg die hier nog het karbietjitten is. Waar zit hij in mij? Mijn karbet. En Ja. we hebben hier wat lietse melkbusjes staan. En daar verderop draaien wat grotere vetten. Dat ben, zit tussen de 14 en 100 liter en de 200 liter. En er zit maar plastic. Nou, dat kan maar langs zien. Je moet wel trouw ware wien, hè? Want het is er nou net echt bepaald dat je ze nou lekker karbietjit waar. Nee, absoluut niet. Dat is een witte bende, maar ja, kleer. Het maakt er ook in. Ja, dat zei het wel, hè? Je zet het erop. Ga het erop. Ja. Nou, dan moet je met materiaal maar even stellen. Neem ze eens even mee, die kant op. Ga je me nog maatregels na? Want ik heb zaak niet dat je hem bijvoorbeeld dat meisje shit. Goeie! Dat je hem dat er mijn balans ketten wordt. Doe je hem dat ik of hoe giet dat dit hier? Nee, we laden met plastic ervoor en doen we een spanband eromheen en spannen we strak. Ja. Dan weten we zeker dat als dat het zwakste punt is. Ja. En dan is het altijd veilig. We steken ze met elektrische ontsteking aan. Had ik gloei precies zien, dus we kunnen ze op afstand uit het hakje waar je regelen. Nou, dit zijn beste tanks trouwens. Jongen. Hoeveel liter zijn er toen al? Ja, deze is ongeveer 1400 en die is krijg wat groter en die is ongeveer 1200 liter. Oké. Ja. Ja, het is behoorlijk. Deze gitaar zijn al de loft in. Wat gaat er gebeuren? Nee, we laden ze eerst al, ja. Ja, Dan rennen we erbij wij. Dan rennen we naar het hakje daar. Ja. En daar drukken we op een knop. En daar kunnen we ze afsteken, op afstand. Dit ben de boiler, hè? Ja. Ben je mijn koers concurrent? Want ik bedoel, ja, je hebt zit een ijsterkoor haast. Ja, we moeten wat concurrentie gaan, hè. Wat zien elkaar opknallen. Dus Zo zit dat. ja, die man komt hier aan om een flesje bier. En wat Ja. muziek hebben we erbij, na de tijd. Hoe lang zie je hem terug in ijs? Hier, Joert? Ja, dat donker wordt. Hè. Dus om uur is 4 uur hebben we er live muziek bij. Oké. En dan kan iedereen hier nog even naar zitten. Ja, wij nemen een beetje afstand, Jan. Tenminste, dat denk ik wel dat dat het veiligste is. Waar maar beginnen? We gaan naar het aansteekhuis. Oh, het aansteekhuis. Dit is het aansteekhuis. Dus zullen we even zien. Oh, shit, dan kunnen we dat maar zien bij de dwan? Dan, Jazeker. dan zien we. Mike met die op een knopje drukken? Ja. Welke is het? Dood als de linker, ik door de rechter? Druk deze maar in. Die? Indruk houden tot er knalt. Oké. Nou, ben je er klaar voor? Ja? Alle klaar voor? 3, 2, 1, get die dan! Bij de oren! Neem een goeie. Loeien letten! Nou, Hier, daar is het. los. Oh, los. Nog de middelste. En de middelste? Ja. Ik indrukt houden? Kijk, indruk houden. Wat verdikke. En nog een keer? En nog één. Nee, de de bovenste. rechter. Ja. Jongen, nou, daar was hij. Ik ben mijn... Serieus, is er klaar voor?
Als de lip in het loon is en strikken smiet, kennen wie het veld in vaak hier betiet. De aaien ziekje van het lippenstijl, dat in de vinnen bij de nesten del. Doe ik nog lieds wie ik mij u zijt, betiept het veld in saverig soms als in meid. De polstok mij en ik nog oer de vet. Zo'n mooie lokes binnen net verkeerd. Als de lip in het loon is en strikken smiet, kennen wie het veld in vaak hier betiet. De aaien zieke van het lippenstijl, dat in de vinnen bij de nesten del. Ja, van die dagen dat het echt wol. Dan komen jou thuis de pet oestrimmen vol. En is de ijziekerstiet dan weer volbracht, dan wordt in de nijzwarg de nesten weer opzocht. Als de lip in het loon is en strikken smiet, kennen wie het veld in vaak hier betiet. De aaien ziekje van het lippenstijl, dat in de vinnen bij de nesten del. Een nest beschermen oer het lippennest, dan vielen de ijziekers harren op haar best. De skries en de stroomlip wordt dan ek omtocht, en worden stokken bij de nesten ombracht. Als de lip in het loon is en strikken smiet, kennen wie het veld in vaak hier betiet. De aaien ziekje van het lippenstijl, dat in de vinnen bij de nesten del. Als de lip in het loon is en strikken smiet, kennen wie het veld in vaak hier betiet. De aaien ziekje van het lippenstijl, dat in de vinnen bij de nesten del. Dat in de vinnen bij de nesten del. Robbie en Als de lip in het loon is op 96 zien heegste notering wie in 2004 op plak 50. Maar ja, het veske liek opgeeft mij de populatie van de vogel in de Friese Grijn. Dan weet ik net hoe het komt met het bestje in de list van 2018. Maar voor eerst is die Als de lip in het loon is van Robbie gewoon nog op plak 96. Ja. Omroep Friesland, de Frieske Top 100. Tongerkoor maakt het een re-entry in de Frieske Top 100. De Aron edities krijgt het in de list, maar nou voor het eerst zo'n 2012 weer in de list. Friesland Boppen, Jit Iser op 94. Omroep Friesland, de Frieske Top 100. Friesland 400 die het wat is dat een flauwekul. Wij op 400 die het binnen bij een ander lul. Zal een bus zetten die Hollanders is al. Ja, we zitten
Stille bij die vier stappen in de val. En die net vriezen die dit alle net vieren. Stille bij zielen in de kop omrieden. Onbejocht de vier stijgt door die mond. Want de orde Friesland stoppen komt. Friesland poppen, Friesland poppen. Leeft dus Friesland net door rotten. Friesland poppen, Friesland poppen. Holland in de groepen. De sterk die Frieske vlaggen in kop. En slaan die Hollanders zwarte kop. En mooi al die net Frieske mieten. Hier in de bier voor hier mooi winnen. Nou kiel helje en raap die haat. Oors voor het wind uit Friesland van de map. Een echte Fries is net bra. Is nog lever die afslag. Friesland poppen, Friesland poppen. Lid die net doen de beulen stoppen. Friesland poppen, Friesland poppen. Holland in de groepen. En die verrieders die in Fries praten volgen. Kraaien de mollen en pielen in de hollen. Het merk het van ze ABN praten. Sokken Fries en kistel in maar haten. Fries, weer die even bij de grens. Want de Hollander is weet het is gemeen. Fries, viel die op de jacht te krijgen. Zo in vol en was maar niet bij. Fries, let net nooit naar spotten. Holland in de groepen. Lit die net onder de beulen stoppen. Holland in de groepen. Dien foto of bericht ik ben de Frieske Top 100 op radio, televisie, internet. Zorg je dat de app van Omroep Friesland op die telefoon hast. Hij is vergees voor Android of iPhone. Start de app Klik op appke en stuur die foto of bericht en voor als het wist, bist op radio. en tv. Ja, want ik gaf de app maar eens even helemaal open gooit. Dus wat er al hier binnenkomt, nou, dat is een hele soort prachtige foto's te zien op televisie. Als je Omroep Friesland televisie onhast, dan just alle berichten en de foto's voorbij komen. En stuur dat dan via de app van Omroep Friesland naar je staan. Dan is het snelst bij u binnen. Dat had ik vrouwtje Lienburg die stuurde u een bericht, een heel bijzonder bericht mag ik wel zeggen. Ze zei, ik sta hier op een grens tussen Noord- en Zuid-Korea in het dorp Panmunjom. Lekker deze. Hoe spreken we dit al hier weer uit? Dan ben we er nog net. Nee, in de provincie Gwanghwapeukto. Het is hier gekort en de temperatuur houdt een goed beeld van de relatie tussen beide partijen van het land. Ik hoop je dat het mij hier een soort warmte brengen zal. En dat Elsen in vrede Myanmar Libië kan. Voor Elsen hier in Friesland, maar in het bijzonder voor mijn vriend Bram een heel goed 2018 tawenske. Groetnis van vrouwtje Lienburg. Wat een bijzonder bericht, hè. Dat ze daar gewoon op de grens zit, hè, van Noord- en Zuid-Korea. En dan het bericht sturen en de Friesland op 100 acteren. Dus dat vind ik dat wel mooi, hè. Als ik een berichtje sturen was via de Omroep Friesland app op die smartphone is het makkelijkste. Misschien wat ze daar tussen Noord- en Zuid-Korea, die speakers die er altijd om staan, gewoon de Friesland op 100 omzetten, heel goed. Dan komt het vast goed, want we winnen daar om nummer 94. Het is de tweede nieuwe binnenkomer dit uur. En dat is het Vrije Koor van Vingerwaarden en Vingerwaardsterwal. En het zijn eigenlijk de godinnen van de leefde lust en vruchtbaarheid, hè? Het Vrije Koor. En ze komen nij binnen op nummer 94 in de Friesland op 100. Het is een live opname van het programma Noorderwind. Halleluja. Verlies, verjuster, school.
wezen ha. Nog zes haar waaien op het dak, soms mooi ziet man er jocht op koers voor sterren. Zij nam die naar haar kamer mij, zoekt alle krachten uit hij wij, en toen hij talen doorlijk, halleluja. En mij die wezen vielen wist, en omdat hoe is Aslo weer verkeerd. Maar vergeet net was zo wist in mij, oh God, wat hoorde ik van mij, elkaar zijn shit dat weer, halleluja. Applausje voor de godinnen van de leefde, lust en vruchtbaarheid. Het Vrijakoor van Veenwouden en Veenwoudsterwal kwam Nijbin op nummer 94 in de Frieske Top 100. Ik pak er even nummer 93. En misschien ook nog wel een... Bakje koffie, Arjen? Ja, nou misschien ook wel een slokje erin. Berenburg, ook wel lekker toch? Op 93 vliegen hier nog 68. Berenburg van de Hoenekop. Ja, ik vind de wekker met een tos met de bek. Ja, dan kom je van die Flessen Berenburg. Het stonk aan een 1 kilo broek vol stroom. Ja, dan kom je van die Flessen Berenburg. En dan doe je me een fles van een liter, maar ik maak hem soldaat. En ik wie zo smoor, nee, maar ik dacht hem meenemen net, nee. Ja, er zit bloed onder mijn oren en gaat niet meer voor. Ja, dan kom je van die Flessen Berenburg. En in een hoekelijn met hoen hebben groen. Ja, dan kom je van die Flessen Berenburg. En dan die je me een fles van een liter, maar ik was een soldaat. En ik die zo smoor, nee, maar ik dacht hem meenemen net, nee. Ik had de pink van de les en mijn in op een ring. Ja, dan kom ik van die Flessen Berenburg. Mijn hart leidt in het as en mijn auto tot de los. Ja, dan kom ik van die Flessen Berenburg. En dan die me een fles van een liter, maar ik maak hem soldaat. En ik die zo smoor, nee, maar ik dacht hem meenemen net, nee. Nou ben ik nog steeds heel smoor, als je je vader door en je zei, wat is er allemaal aan de hand? Het stinkt die zonnestront en de hond ligt op de grond en je hand stond gegrabeld in de brand. En ik zei, Vanke, het ben me een flessen van een liter, maar ik maak hem soldaat. En ik die zo smoor de hele dag, maar ik dacht hem meenemen net, nee. Montemiddag bij Omroep Friesland op radio. Een vliegende start. Een frisse doek in het naaier. Maar die beste weesken en die favoriete plaat. Van die familie, Borje of Frun. Montemiddag van hier hoor. Jacob Stelwagen en Arie Rovermaat. Een vliegende start.
soms als het zuid kan, gaan wij naar Beppe ta. Dan wie het bank op eten, tenminste zoenen wij het haar. Eén keer in de weken, dan bakt hij een cake. De schaal van het beslag slikken wij er nooit in leeg. Want alles goed bij Beppe, want Beppe zei nooit nee. Een koersbrief, mijn Beppe in de put. Altijd tijd voor spultjes, nee nooit geen fut. Bij Beppe pilkje gooien, ja hoort de punten bij. En zelfs een potje voetbal, die Beppe net uit de waai. Want alles goed bij Beppe, want Beppe zei nooit nee. Dat Sinterklaas geen Spanjaard is, ja dat weet ik nou. Want dat mag Beppe wezen, zo vaak doet ja cadeaus. Maar Christ mag ja het Christ mio, en wonder dat het weer. Want we wisten al een jaar wel dat ze ergens nog doen hier. Maar alles goed bij Beppe, want Beppe zei nooit nee. Beppe hier verhalen door hoe het hier is weer. Ze kon heel mooi vertellen voor wat je wonen bier. De koers er alles vrije, nee het ja net wist. Maar ziet ze op de praatstoel, dan niet soms een lange zit. Want alles goed bij Beppe, want Beppe zei nooit nee. Alles goed bij Beppe, dat wie er altijd zag. Want soms laat het bargen bieten, en dat voel je aan het haar. Want zei ze Crispianus, maar dat hier nou staat. En om 1 minuut te waaien sturen ze u snijpoeten daar. Nee, net alles goed bij Beppe, maar Beppe zei nooit nee. De hoogtes maar te roepen, of Beppe stie al kleer. Maar de tijd die komt net weer, want Beppe is net meer. Maar Beppe zou Beppe net wezen, zonder goed advies. Vut hij zelfs en bloed hij zelfs, denk altijd positief. Want alles kind bij Beppe, want Beppe zei nooit nee. Sietse en Hendrik Heijma. Beppe zei nooit nee. Dat is even bij Hajo Bootsmachine. Die zit in de Jesterijn. Ja, dit is dus het beeld in Jesterijn. Jesterijn. Er zijn dus 12 van de zaken uit Friesland die stellen binnen, mijn naam binnen. Binnen te plak. Hey Gerard, dat ben je van de Oud-Iersploeg? Ja, van de Oud-Iersploeg Jesterijn. Oud-Iersploeg Jesterijn. Dus hier ben je verantwoordelijk voor? Dit is dus stunt, ja. De stunt. Oké, laten we eens even zien. Want we gaan even mooi de camera door naar het beeld en dan zullen we het al staan. Als zo'n is u's verpauper je litten in Jesterijn. U's vrij tussen Mierskip, Boot, Steve, Boerijn. Oké, Steve. Dan zullen we even die andere kant uit. Dan zullen we dan de Pauperfontein. Dat is, ik wil de Lullenfontein neemt. En het vrijheidsbeeld. Ja. Nou, Wat thema's in hier? 2 thema's in hier inderdaad. Het is een stunt wat we elke keer uithellen. We beginnen op paard, we hellen wat op en we beduren er een tekst om. Ja, en dit weer natuurlijk hartstikke leuk om de versering van de gemeente even in beeld te brengen. Te vieren? Juist. En ik te zitten van Jesterijn is een dorp, maar je net vierten? Ja, we binnen Bloot Dwarpjes natuurlijk en dat mag ik net vierten worden. Ben je benauwd dat je vierten wordt? Nou, ik denk het net. Uiteindelijk net. Het is alleen maar een knipeeg en dat zou net gebeuren. We zeggen er wel, hè, want 11 Fountains is dat net wat flauwekul, Zuidwest type, een soort en stad, binnen Lietsendorp en Aast net lul. Het is toch wel eventjes dat ze nadenken matten. Ik denk wel dat hier even een discussie voert wordt binnen de gemeente. Wie het regen om dit mee te nemen? Het lijkt het heel dreig omdat het heel grut is, maar het voelt u 100 punten mooi. Kind is er gewoon in de auto? Nee, die moet wel op elkaar. Op elkaar, ja, daar riet je dus mooi mooi een piemel terug het land heen. Ja, uiteindelijk moesten we eerst nog hoe de provinciale dik in rennen. /draven mooi die piemel inderdaad. En die hebben we op elkaar gegooid en even een fast short en clear wierd. Dan kun je me indenken dat je een soort lol aan onderwijs. Ja, we hebben uiteindelijk een heel soort tekst nog betaald in de auto. Ja, die werkt heel schunnig natuurlijk. Maar daar is zeker om laken.
Is het een beetje de opmaat naar een mooi feest? Ja, daar gaat het uiteindelijk om. Het is voor ons belangrijk om het dorp enthousiast te houden rondom oud naai. Dus wat gebeurt er al hier aan zijn kabit zitten, begreep ik? Ja, nou zit het waar natuurlijk net zo mooi, maar kleven we de stunt hebben we het el zetten. 4 uur geven we met alle bijen uit het dorp geven veilig vuurwerk afsteken. En vannacht om 1 uur geven ik met het hele dorp een vuurwerkshow organiseren. De eigenaar van de Pauperfontein, die zit er ook nog. Goeie, dat ben jou? Goeie, ik ben Rick Sietsma van Sietsma Antiek in Snets. Nou, dat zit er, hè? Ja, gelukkig. Ik ben heel blij dat het weer om is. Ik vind het een super stunt. Die jongens het hartstikke leuk dient. En ik ben blij dat hij. Maar ik ben wel blij dat die orde week weer omkomt. Dat is, ik mis hem al. Ben je net benauwd dat er echt voor het weer? Ja, dat het wel spelen. Wie en ik kan mooi het niet, maar die kan dus mooi weer in inloeken, gelukkig. Nou, ja, te plak in Jesterijn. Daarom mooi goed, al goed. En mooi badskip, hè? Daarom en super. Nou, de mensen hier in Jesterijn zijn tevreden. Dan werpen wij nog even een laatste blik op de beelden van de Pauperfontein en het Vrijheidsbeeld in Jesterijn. En het feest dat ging hier beginnen. Nou, mooie Hajo. Saai had het, hè? Een mooie oud-Ierstunt. Het was dus een stunt van de oud-Iersploeg van de Jesterijn. En de Pauperfontein is dus weer te lonen. Eerste keer bij Omroep Friesland. Ja, de Friese top 100 hebben we mij dwaande. En we zetten Azen weer uiteen. Maar de nummers 91, gewoon te mij 83. En er zit een mooi ding in. Als het van Tongerkoren hast, hè? Je krijgt Jit Hiezer. Nou. Voor bedrijfscommunicatie, datanetwerken, wifi en camerasystemen stenen wij van Faber Telecom en Data en in het nieuwe jaar bij graag van jou kleren. Een noffelijk en zo'n 2018 te wensen. Scootmobiel Friesland wenst jou een zoon en mobiel 2018. In onze showroom in Sydney vinden jou een rom assortiment van luxe en comfortabele scootmobiel. Goeie voornemens voor dat nieuwe jaar? Verhoring van bank misschien? Stap oor naar Regiobank in 2018. Open je rekening bij een regiobank bij jou in de buurt. Wierda en Partners Vermogensbeheer in Assen bedankt al haar klanten voor het vertrouwen het afgelopen jaar. En wenst iedereen een gezond en gelukkig 2018. Ameloon, jouw beste voornemen voor 2018. Vakantiepark Klein Vaarwater wees het al haar gasten een schitterend, inspirerend en dwarsem najaar. Binnen jou de Wally Koek en Ekkelzijt. Dan niet naar hier, maar wel lekker onder Molkwaarder koeken. Alle meewerkers van Molkwaarder koeken willen jou een prachtig, gelukkig, maar vooral zoen naar hier te wensen. Molkwaarder koeken, elke dag een feest. Woonzorg Nederland wees het haar hierders in 2018 een soort wenplezier. Mijn Woonzorg Nederland, noffelijk wij in Friesland. Drukkerij van der Eems. Belutsen, Viewer, Nieuwsgierig en Drive. En in 2018 stier wij graag weer van jou kleren. You think you've lost your love? Well, I saw her yesterday. It's you she's thinking of, and she told me what to say. She said she loves you, and you know that can't be bad. Yes, she loves you, and you know you should be glad. You said you've heard her so, she almost lost her mind. She said she knows you're not the hurting kind, because he loves you, and you know that can be bad. Yes, he loves you, and you know you should be glad. Ooh, she loves you, yeah, yeah, yeah. She loves you, yeah, yeah, yeah. And with a love like that, you know you should be glad. Although it's up to you, I think it's only fair. Pride can hurt you too. Apologize to her, because he loves you, and you know that can't be
Friesland. Het wie werd een prachtig weer. Maar zo uit en terug een bui. En God. Maar vooral warm. Een heel bewegelijk hier. Wij wensen je daar. Het namen van alle medewerkers van Omroep Friesland. Moffelijke feestdagen. Of er ook in Nederland vuurwerkshows worden afgelast is niet bekend. Iran heeft de berichtendienst Telegram geblokkeerd, zegt de directeur van Telegram. Volgens hem is het gedaan om te voorkomen dat betogers met elkaar afspreken waar ze gaan demonstreren en video's van protesten met elkaar delen. De afgelopen 3 dagen is op meerdere plaatsen in Iran tegen de regering en geestelijke leiding gedemonstreerd. 2 betogers zijn omgekomen. Volgens sommige bronnen zijn ze door de politie doodgeschoten. Maar de autoriteiten zeggen dat IS of buitenlandse agenten erachter zitten. In het Overijsselse dorp Haarle is een man gisteravond met zijn zoon van 4 voor de terrein gesprongen. Beiden hebben het niet overleefd. De man uit Zoetermeer verbleef met familie in een bungalowpark in de buurt. Rond 9:30 werden hij en zijn zoontje als vermist opgegeven. De politie heeft een man opgepakt vanwege de valse melding over een bom in de internationale trein tussen Amsterdam en Duitsland afgelopen donderdag. De verdachte is een man van 45 jaar uit Malta die op vakantie was in ons land. Hij geeft toe dat hij de dreiging had verzonnen. Toen er donderdag op Amsterdam Centraal een dreigbrief werd gevonden, moesten tientallen passagiers de trein uit. Dat gebeurde in Oldenzaal. Zij konden daar verder met bussen. En van 21 auto's in Tilburg is de linkervoorband lek gestoken, meldt Omroep Brabant. De banden zijn vannacht lek geprikt. De politie arresteerde iets na 6 uur vanochtend een man van 31 als verdachte. Het weer, het blijft grijs en regenachtig bij ongeveer 12 graden. Rond de jaarwisseling kan het ook regenen. Dit was het NOS Journaal. Dank u wel, Juri. 31 december, 2000 Santjen. Oere 12 van de Frieske top 100. Maar in dit oere, de nummers 91 onder mij 83. Dus in 12 vestjes in de list. 1 re-entry. Het is maar een hitlistentaal voor een plaatsje wat er op en nij weer in komt. 2 gearworkings. En fans van Gurbe Douwstra en Pieter Wilkens, die zitten wel goed dit oere. Beide komen ze 2 keer voorbij in de list. Dit oere dan, hè. En Gurbe Douwstra die krijgt wel wat help van wat Tongerkoers af. Wierda en Partners Vermogensbeheer in Assen bedankt al haar klanten voor het vertrouwen het afgelopen jaar. En wenst iedereen een gezond en gelukkig 2018. Ameloon, jouw beste voornemen van 2018. Vakantiepark Klein Vaarwater wees het al haar gasten een schitterend, inspirerend en dwarsem najaar. Scootmobiel Friesland wenst het jou een zoen en mobiel 2018. In onze showroom in Sydney vinden jou een rom assortiment van luxe en comfortabele scootmobiel. Goeie voornemens voor dat nieuwe jaar? Verhoring van bank misschien? Stap oor naar Regiobank in 2018. Open je rekening bij een regiobank bij jou in de buurt. De 80-jarige Marta, die in haar leven al veel medische problemen heeft overwonnen, zegt het vaak. Gezondheid is alles. Om die reden wil ze iets nalaten aan de Nierstichting. Voor als zij niet meer is. Voor onderzoek dat het verschil kan maken voor de volgende generaties. Hoe wilt u voortleven? Vraag het gratis magazine aan via nierstichting.nl/voortleven. Vermaak je nu nog beter bij Van Tilburg. Met hoge kortingen is de sale officieel begonnen. Kom naar onze winkel in Nistelrode of shop op vantilburgonline.nl. Witgoedspecialist denkt aan u, ook tijdens de speciale feestdagen, waar u terecht kunt om te profiteren van onze kennis en service en kunt meedoen aan onze winterwinactie. Maak kans op een van de ruim 50 prijzen. Kijk op witgoedspecialist.nl of ga naar de winkel bij u in de buurt. Witgoedspecialist. Witgoedspecialist, altijd zeker van je zaak. Morgen is het zover. Dan rijden we ergens in Nederland de straat in met de hoogste postcode-kanjer ooit. Van 53,9 miljoen. Speelt u al mee? Hij kan overal vallen. Dus ook op uw postcode. U heeft nog tot 2 uur vannacht. Ga naar postcodeloterij.nl. 18+ speelbewust. Universal Select is net zo spannend. Het is een complete zorgverzekering. Al voor €100 in de maand. Hey, oma, hoor je dat? Daar hou je de centjes mee over. Centjes voor in jouw spaarpot zeker? Universal Select. Sluit nu op unive.nl of in een van uw winkels in Friesland. Unive, daar plukken jodevruchten van. Ja,
het weer hebben bij WoonExpress. En dat betekent groot voordeel voor jou. Want je haalt de mooiste meubelen nu extra voordelig in huis. Zo krijg je deze week maar liefst 15% korting op alle banken. En 20% op karpetten. Als je daar niet hebberig van wordt, dus wees snel, want op is op. Wat je ook zoekt, WoonExpress heeft het. Binnen jou de Wally Koek en Ekkelseid. Dan niet naar hier, maar wel lekker onder de Molkwaarder koeken. Alle meewerkers van Molkwaarder Koeken willen jou een prachtig, gelukkig, maar vooral zoen naar hier te wensen. Molkwaarder Koeken, elke dag een feest. Drukkerij van der Eems. Belutsen, Viewer, Nieuwsgierig en Drive. En in 2018 stieren wij graag weer voor jouw kleer. 6 januari komt een reen van u uit in een van de mooiste muziekcellen van Nederland. AVAS Live Amsterdam. Een onvervalste Frieske joen met onder oren De Kast, Elske de Wal, Gurbe Douwstra, Pieter Wilkes en Vanzelfs Vangrail. Mijn oor zwaar je weer voor een wiereninvasie naar Amsterdam oer de Afsluitdijk. Dit meest net missen. De Frieske joen. 6 januari AVAS Live Amsterdam. Kaarten binnen te krijgen bij Ticketmaster. De Frieske Top 100. Rond middernacht. De 100 grootste Frieske hits. De Frieske Top 100. Arjen Overmaats. Nummer 91. Haha. Ik ben de doellozen en de man van Gedobber. Mij het busje van de baas. Elke morgen om jou zei er in die wekker weer op. Stap uit de kooi, shit gauw in het clean. Ik smiet wat beter om mijn hollen, om mijn ballen in het rond ben al weer om on een druk te doen. Zeg een jongetje, dat liefje door het deur niet dicht. Geen onderwijs met goed en lelijk step. Draai de kachel maar wat heger, hel je niet maar ben op en jou dan gas. Ooit neem mij net toilet. Ben de chauffeur van het busje van de baas. Vleen alle dagen naar de polder, maar Johannes, Kees en Klaas. De chauffeur van dit soortje efterin. Maar breng ze alle get de plak, elke tijd wel waar en niet. Ben de chauffeur van het busje, chauffeur van het busje, chauffeur van het busje van de baas. Ja, Steve! Het is een oerge of zo'n. We halen weer een putje. En bij jou een gas! In het busje van de baas. Maar Johannes, Kees en Klaas. Mama krijgt ze bij het veen, dat jou Kees en halve tel. Is altijd sloeg, doch zien dat een dicht. En Klaas vertelt de moppen van zelfs hoe de seks, ja hij had liever een smile op zijn gezicht. We hadden zitten stenen op alweer een dikke skate, het rutje iepen, die bjentje lucht eruit. Het is hier net de hutje, door die kunstlof verrotten, nou net verder, want dus kop ik tijd eruit. Ben de chauffeur van het busje van de baas. Vleen alle dagen naar de polder, maar Johannes, Kees en Klaas. Ben de chauffeur van dit soortje efterin. Maar breng ze alle get de plak, elke tijd wel waar en wie. Ben de chauffeur van het busje, chauffeur van het busje, chauffeur van het busje van de baas. Ben de chauffeur van het busje van de baas. Vleen alle dagen naar de polder, maar Johannes, Kees en Klaas. Ben de chauffeur van dit soortje efterin. Maar breng ze alle get de plak, elke tijd wel waar en wie. Ben de chauffeur van het busje, chauffeur van het busje, chauffeur van het busje van de baas. Ben de chauffeur van het busje van de baas. Vleen alle dagen naar de polder, maar Johannes, Kees en Klaas. Ben de chauffeur van dit soortje efterin. Maar breng ze alle get de plak, elke tijd wel waar en wie. Ben de chauffeur van het busje, chauffeur van het busje, chauffeur van het busje van de baas.
Het is de oentje versie van het busken van de baas. Omroep Friesland, de Frieske Top 100. Die introg de doellozen en Gedobber, het origineel zeg maar, van Gedobber zelfs, die vinden we nog op plak 33 van de lijst. Maar dat wordt het nog wel even, want daar hebben we nog net onthouden. Dit, wie noemen hier 90 van zelfs. Een heel orenbusken van de baas had Michiel Visser. Die app die je krijgt via de Omroep Friesland app. Stuurt een heel prachtige foto. Die zal in kwart en ek wel achter mij op televisie te zien wezen. Er wel een vol in beeld. Want Michiel die had een heel bijzonder busken van de baas. Die had een eigen vleertuig van de baas. Daar werkt het er dan in. Want ze zeggen wij zitten hier nou aan de koffie en appelflappen. Maar eens wacht het dus dit als vleerende Friezen. Vestigen hier in Dubai. Elsen hier een noffelijke dijk daar wees in het Heiteloon. Tjoch, en dan zag ik een prachtige zinnen en een hele grote flessen champagne. En die wordt boppen Dubai houden. Ja, heerlijk. Ja, wij wachten nog even. Die foto zal aanstaan voorbij komen. Had ik nou naar boeten zeggen, het draait hier een beetje in Friesland. Maar wij houden Frieske te ponden. Het komt heel goed. Dank u wel voor het sturen. Dan moest ik een bericht naar u sturen. Dat kan via de Omroep-app. Op je telefoon, een foto erbij en een verhaal, dan krijgen ze je binnen. Of als dan een heel lang verhaal hast, dan kun je zo intikken als dan tikken. Nou, dat tik ik even even. Dat kan dan via top 100 apenstut omroepfriesland.nl. Waar ik een bericht stuurt ha via de Omroep-app, dat binnen Henry en Geeske uit Zuid-Laren. Ze is volle lok en signing 2018. En hier in bed is lekkere muziek. We vast wel weer beter met de muziek. Vanuit Schorel een dikke tuut voor elke nien. Dat is Jaap en Tineke Jortsma. Wetterskip dan. Ik hoop dat het haast een gauw wat beter wordt. Dat zal vast goed gaan bij de muziek van de Frieske Top 100. Nummer 91 gaan we gewoon tijd voor de nummer 90. De Frieske Top 100. Nummer 90. Zocht de zinnen drooggedruut. Het is een mooie zomerdag. Ik vlinder fleurig uit. Een bakje koffie en een broodje. Stap dan op een fiets. Ik weet nog net waarheen. Volg je me bij en geen paar uit. Fiets trok dwarpen in de grijden, zocht besten vredig rennen. Op het terras neem ik een drankje, dat hakt nog op het zinnen. Een soort willen en vertier, mijn mensen die het verdienen. Deze zomerdag viel ik de vrijheid om me heen. En eens zocht ik daar, die eigen rijtje mij. Je van binnen, mijn hart gaat een keer, van die wil ik meer. Zullen we together, dansje op het ritme van een cha-cha-cha of twist. Leert dat dus verbinden. Ik neem die mij op mijn paard, naar de ondergaande zinnen. Dus toch, zul nou bekeren. De dijven kon ongoed.
Assen. Volkert Hans Tolsma. Nijben op nummer 90 in de Frieske Top 100. Zou het je misschien een lijn ha? Want ik draai hem haast alle dagen die muziek in mijn droom. Maar dan saai, wat pak ik er nog even bij. Speciale muziek in mijn droomversie dit. Misschien haast hem wel eens jet, moas. Ik ben weer wekker, Omroep Friesland in de morgen. Arjen Overmaat op de speakers, ik in de wedstrijd on. Een bakje koffie en een broodje, muziek in bedro. Mooie plaatjes, ja ik know, op de fleurige radio. Omroep Friesland. De Frieske Top 100. Nou, het is toch wel even mooi, nummer 90. Volkert Hans, hey. Een hele goeie middag. Ja, machtig mooi dat het er is. Ja, dat nummer 90. Ja, dat had even mooi erop blaast, saai. Dat is even goed ding. Netjes. Saai is het. Hey. Wat had je al je bitijn op deze artiestdag? Nou, op deze artiestdag. Dit is een hele mooie machtige dag. We gaan natuurlijk naar Frieske Top 100. Ik heb al je mooie plaatjes voorbij komen van het lip in het loon tot oren. Mooie klassiekers. Ja. En dan, ik ben dan even aan het inpakken. Dan zit ik zo meteen naar het café Wapen van Friesland in Oensjerk. Dan maak ik dan even spelen tussen 4 en 8. En dan, blijven we gewoon luisteren naar die heerlijke Frieske Top 100 natuurlijk. Nou, het is precies spannend. Ik ben benijd, hè. Wat zou erop instaan? Dat is de grote vraag altijd mezelf is. Ik weet het ook nog net, dus ik kan vanzelf zeggen hoor. Maar de is op 90. Nou ja, dat is een mooi beginsucces van 2018. Ja, we binnen hebben begonnen. Maar wat vind je ervan? Ik vind het machtig mooi. Die Semerion die had ik dan zelf in veranderd zet en betocht. En ja, dat is dan machtig mooi dat zo'n creatie toch in die lijst komt. En dat is toch eigenlijk wel weer uniek voor de Friese muziek en machtig mooi. Wat kun je nog meer verwachten van die in 2018? 2018, ja. Nou, heel veel mooie muzikale optredens. Hè. Dit jaar ga ik nou bijvoorbeeld mij die en zometeen komt volgens mij de Bonke Veert van Anneke Dauma. Ja, doe hast de list even meisje op Frieske Top 100. Ja, heel goed. En bijvoorbeeld dit hier die ik mij onder Frieske Jongensgala. Nou, dat is natuurlijk echt een machtig mooi geheel. Dat je daar aanwezig bent en dat je daar echt de Semerion die in mijn complete band. En zo zul je dus in het begin van het jaar wie ik nou net vregen van het geheel. Dus volgend jaar zit soms echt wat vol verrassingen en leuke muzikale uitstapjes. Ja, nou de Semerion pakken ze die net meer aan. Die is die op 90 in de Frieske Top 100. Dus Lokwenske mij deze notering in de list. Tieren dank. En ik vond het machtig mooi dat de jingle oppakt. Hier is mijn muziek in bedro. Ja, maar dat vond ik zelf ook mooi. Hè? Ik wacht je op een nieuwe versie, terwijl ze naar je komt. Ja, maar goed. Er komt vast weer creativiteit daarboven in 2018. Mooi, dat is een mooie afsluiter. Volkert Hans, zet hem op vanmiddag daar. Helemaal goed, tierendank en succes met de mooie liefst. Ja, hoi hoi. Komt helemaal goed, want dit is nummer 89. Ja, misschien dat er weer eens even een echte winter komen mat voor Anneke. Ze zak het bot dit hier. Verliezen hier nog plakzantig. Nou, een joggetje plakken naar onderen. Wij gaan maar hier doen van regen. Op 89. En daar is de Bonke Veert. Let dus rieden dat het davert. Zet het licht, joet net op reet. Al we moeten op behonden en een kronte voor het blast. Skreppen op 2 stompen redend, kooiend op een droege wast. Bonke, bonke, bonke Veert, als het net hellest hindert niet. En van je opvalderen, ja opvalderen, zo kom ik vol ontstaren. Bonke, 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 bonke Veert, als het net hellest hindert niet. Klune oer de hege bregen, maar de knippelt oer de dik. Nog een eindje in de wien op, na een oerenlijst verliep. Froost die loopt hij in de bonken, Kjeld die kroept hij in het murf. Maar dat is wel te verhelpen, maar een gleske Berenburg. Bonke, bonke, bonke,
Zere knippelt, zere kop, rede eren, blauwe wangen en het houdt nog lang net op. Dikke trainen die te bevriezen, bloed dat in de schoenen stiert. Maar wat dan nog even terugzet, we belenen mij dit lied. Bonke, bonke, bonke vet, als het net hellest hindert niet. En van je opbalderen, ja opbalderen, zo kom ik vol ontdokken te. Bonke, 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 bonke vet, als het net hellest hindert niet. Bonke, bonke, bonke vet, als een wist door nog mijn deer. En van je opbalderen, ja opbalderen, zo kom ik on de finish. Bonke, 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 bonke vet, als het net hellest hindert niet. Bonke, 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 bonke vet, als het net hellest hindert niet. Als het net hellest hindert niet. Die foto of bericht, ik ben de Frieske Top 100 op radio, televisie, internet. Zorg je dat de app van Omroep Friesland op die telefoon hast. Hij is vergees voor Android of iPhone. Start de app Klik op appke en stuur die foto of bericht en voor als het wist, bist op radio. en tv. Nummer 88. Blauw is de hemel bij, die zich de mond. Bloemen und weidje, heegst dit het kon. Wij blijven altijd green, green als het gas. Doos jongst vol fleur en zin, die houdt zien vet. Maar even en altijd green, green als een kroos. Zo green is de liefde, mijn bruide roos. Hier in ons gruideland, hier in ons gruideland, hier in ons gruideland. Ze maakt je haar eer mijn droef, maar steen en maar steen. Ze graven haar terpen af, zodat het je in haar ziet. De eer en verroert het, maar ze bleef nog maar hier. De ene een lansa weer, de ene sagrie. Als de rook van een maait niet bent, als een skrieske gelijk, zo zal het blijven. Mijn jukkelpiek, hier in ons gruideland, hier in ons gruideland, hier in ons gruideland. Hier in ons gruideland, hier in ons gruideland, hier in ons gruideland, hier in ons gruideland.
naast mijn tijd komt bij. Treur je het lang om mij. Ik zul die eeuwig zien. Blijf altijd dichtbij. Mijn Jiske voor 2 jaar. Zit in els liepen nest. In mijn veld. In eeuwige reis. Zagrien als het kerst hier is. Zagrien als het kroos. Bleef samen mee tegen. Mijn kruideloos. Hier in huis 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 Een re-entry, zoals dat heet in hitlistentaal. Betekent dat het er eigenlijk gewoon weer op een inkomen is. Omroep Friesland, de Frieske Top 100. Want die 2012 die er voor het laatst in de list op plak 90. Maar nou dus op een i3 op 88. Grijde Roos van Pieter Wilkes en Anneke Dauma. En haar bonkenveert ervan nog op 89. Er is de Frieske Top 100 op Oud-Isdij. Oeren 2. En al die mooie foto's en Ierse feestken die just op televisie, die komen binnen via onze Omroep Friesland app. Kist op je telefoon zetten. Vergeet downloaden, is het mooie. Kost het helemaal niet. En daarmee kist contact met je opnemen. Dan kist gewoon een verhaal naar je daar sturen. En die foto's, die Ierse feestken, die just dan weer om op Omroep Friesland televisie. Jappie Kupers en het Chanticore Heer Dames uit Sint-Niek, die wens je elke keer in een muzikaal en sjongsem, maar vooral zo'n 2018 ta. Een leeftevol zo'n 2018 ta weesje voor Elsenien uit Lunjebert van Gerard Vrouwtje Geertje Jildouwer Afke. Nou, hetzelfde, hallo. En vooral het mooie Ameloon wens je Klaas, Ellie, Dirk en Marion Elsenien een zo'n 2018. Wij wezen de zusjes Grietje en Seike uit wat zijn een lokkig en zoen Nijita. Dat is Frans en Jannie Haringa. En beste redactie. Stichting ALS Friesland wens ik het elke keer een voorspoedig en vooral zoen 2018. Elsenien, bedankt voor jullie bijdrage daarom het zien hier. In totaal €600.000 hebben we ophalen. En wij blijven de regionale acties graag stiepje. Liggers de Zwarte Kuier en Boetenpost op zo'n jullie. Want de street in ALS die het onverminderen toch. Zij het Bouke de Haan van Jezen. Dank u wel. Ik ben weer ochtend die binnenkomen via de Omroep Friesland Lab. Elke keer wat sturen. Ik ben helemaal uit. Stuur maar terug. En dan komt het hier vanzelfs wel binnen. De Frieske Top 100. We krijgen de nummer 88 gewoon. Dus dan ben we nota. De nummer 87. Dat is Jit Iser Mai. Op nummer 87. Wij Friese spotten. Hij is amper in de bal. We zijn bekend als het volk van tuigen hoor. Us ja is ja, us nee is nee. En had ze vrede. Hoes maar nee! Goed wel minder en dat is al beter als gewoon. Een Fries zal in een, krijg het neer van Oostje. Ik al brand er in een afstand heel veel. Maar wie meer, als wij u strijden, wie net meer stil te krijgen. Leidt de massa hysterie voort op de loer. Riekes! Let ons steen, vrienden, let ons steen. Je mag dringen, doen de vrienden, hij mag steen. Je mag roepen als de bolte, krijgt dat weer net al de holte. Let ons steen, vrienden, let ons steen. Rijdt wat hier nacht vroost. Wil de Hollander ervoor.
Hier roept onthutste toch der tochten, die gaat door. Maar wie vriezen witte betten, is is zomaar ek weer wetter. En dan horen we de kissen op elkaar. Maar jere wie Henk Kroes dan sissen, het gaat on. Verliezen al die nog Friezen hebben staan. Mij op de kop, een Unox spetje en bij elk bewijs een sletje. Zijn de kampioenen voor het openstaan. Let je keer, Friesen, Friesen, let je keer. Bloed en zitten, Steven, Friesen, hij mag stil. Je mag roepen als de wolken, krijgt dat weer met al de halte. Het is stil, Friesen, Friesen, let het stil. Ja. En bloot het winders, alle nachten boppenul. Boppenul! Dan gauw naar Tjalf op Jereveen, met het hele spul. No. Hij Tony iets, een rapperintje, hoe wordt de konstje? Gauw nee, dit is echt geen flauwekul. En al is uw spagen vieve hier. De hasses reed wit blauw, hij farmt zelfs het hier. En get de weef, dan door de banken, kan uw spagen has voor janken. Maar hij weet mij al door het zeer, ja, sterren weer. Let je keer, Friesen, Friesen, let je keer. Bloed en zitten, Steven, Friesen, hij was neer. Je mag roepen aan de wolken, krijgt dat in net al de handen, let het zeer. Let het zeer. Dat stadion dat naar Abe is verneemd. En elke voetbalgek daar zit zijn dak te gaan. Sorry. Maak je amper meisjes jongens schulden van de longen. Ja. Nou werkelijk wel de fans van Jereveen. Hier staat het goed, je veel de Vries heeft afgeboond. Drinkt in de kuip. Het Frieske boos niet zelfs in de room. En als snap je speler, wat weer roepen, is jongen trouw. Dan maar van Foppen! Het horen vol, al worden we nooit eens kampioen. Hey! Let je hem zien, Friesen, Friesen, let je hem zien. Let hem stil! Doen het zitten, Steven, Friesen, hij was stil. Hij was stil! Je mag roepen als je wolken, krijgt dat weer met al de handen. Let hem zien, Friesen, Friesen, let hem stil. Zetten Steven, Friesen, hij was stil. Je mag roepen als de wolken, krijgt dat weer met al de handen. Let hem stil, Friesen, Friesen, let hem stil. Let hem stil, Friesen, Friesen, let hem stil. Let hem stil, Friesen, Friesen, let hem stil. Hoi, ik ben Frederik de Zwetser en vanzelfs hark ik naar de Frieske Top 100 bij Omroep Friesland. Ik ken zilder vast wel rust van Jetta. Van de tunnel, maar het jacht en de muziek. Van het gelok en de warmte riet je vielen. Had je de deer al haast in eigen schugge. De verhalen, ze is al hier hetzelfde. Hoe de warmte, hoe het reet en hoe het blauw. En de muziek klinkt nog mooier als op iedere Sabbat zijn. En hoe de eind van de tunnel schijnt het licht. En het was zijn dat het licht is van de hemel.
Een mysterie dat zo vol al praat is. Er wordt zijn dat het iedere mooi te krijgen hier. Maar juster is de weerheid on het licht kwam. De tunnel van het geluk komt uit op Ierde. En je hoeft net eens te vechten om de lichten daar te zien. Je hoeft zelfs net te stieren om de warmte daar te vielen. Je hoeft de deur net in te draven om de muziek te ondergaan. De tunnel van het licht komt uit op Ierde. De tunnel van het licht komt uit op Ierde. Het is de tunnel van het licht en de muziek. Dus viel die vrij en liep je die eigen wezen lippen. Viel die vrij en in die eigen wezen kom. Liet ze schellen en liet ze vielen, was het werkelijk nou best. Liet het ze beren dan, maar oor on al die oren. En ik al zoer er nou in wijze, niet meer te weten was het nou best. Liet ze het maar vernemen, zag ze dat het liefst. De tijd van ondergaan is nou voorbij. De tunnel van het licht komt uit op Ierde. De tunnel van het licht komt uit op Ierde. Het is de tunnel van het licht en de muziek. Het is de tunnel van de warmte, maar het is vooral de tunnel van de liefde. Ze binnen weer omheen gegaan
dat vorig jaar haast uit de list vliegen. Doe 98 genau 14 plakken naar Boppen voor Rebondje op 86 en de tunnel van het licht. Omroep Friesland, de Frieske Top 100. Oh ja, en de Gurbe Douwstra, dit is er Tonger Core Power nog. Daarvoor op zo'n 80 let je hem geen vriezen. Ik vond altijd denk aan het verhaal wat Gurbe Douwstra ooit vertelde. Dat hij daarna een week thuis zitten had, omdat er geen stem meer hier. Dus wekenlang in Froske Palen zat, dat waard helemaal niks. En je optreden zei hij hem wat verrast. Ja. Ik kan me niet denken hoe dat komt. We zullen eens even zien bij onze verslagjouwers. Timo en alle die zitten achter de camera. En dat kunnen wij dan weer zien op Omroep Friesland televisie. Ik zie hem al steen, maar ik ben sabbernijd wat dit nou weer is. Timo, een hassie-bassie-tocht. Een hassie-bassie-tocht, Arjen. Dat haast goed zijn. Hier, in Mantrum. Ja, de meesten die komen hier super al onrennen. Het is binnen een beetje groepjes die aankomen. Ze rennen, ze kuieren. Maar dit minder waar. Schelte Anema. Ja, en waar is dit naast die? Wietske. Jim binnen de onstichters van het geheel. Want Jim hebben een stichting. En Jim hebben we rennen, we kuieren om geld in te zamelen. Op deze mooie oude. Ja, ging gauw naar binnen, meesten. Mooi trouwens. Mooi trouwens dat ze er binnen. Ja. Waarom? Wij hebben een stichting Dogdien Dream. En die hebben een squalle in Kenia. Waar 200 weesbaan. Dus verzwargen we. Hè. We hebben zelf een squalle bouwen litten. We hebben een stuk groen gekocht. En daar zamelen we dus geld voor in. We zijn ook bezig om een keuken in te zamelen. Om geld voor een keuken in te zamelen. Ja. Ze zijn al ontbouwen. Ze zijn al ontbouwen. Ja, ik heb een prachtig mooie foto. Dan kunnen we echt even een beetje een idee krijgen. Hou hem even stevig vast. Even een idee krijgen van waar al deze mensen het al je verdoggen. Hè? Ja, zeker. Dit is Orlien of zo ben we hier west. En ik ben de 3 keer west ondertussen. Skelt is er 2 keer west. En voor deze band organiseren we het dus inderdaad. En we proberen gewoon maar ludieke acties en dat soort dingen gewoon geld in te zamelen. En we zijn dus nu maar de keuken bezig. Dus er is een toiletlokaal al, er is een wc-gebouw al. En op den duur hopen we nog wat klaslokaal erbij te krijgen. Maar het is wel heel mooi als de keukenkleren is. Want de meeste band krijgen alleen maar eten als ze op squallen binnen. Dus vandaar dat we maar een keuken bezig binnen. Of zij in ieder geval. Wij zamelen het geld in en zij doen daar het werk. Het zal daar in Matunda, hè? Want dat heb ik begrepen. Zal het grif wat warm wezen? Zullen wij de warmte even opzieken? Want je hebt het mooi ingericht. Ja, jong. Ja. Want je hebt toch, dan mag het er even wat gezelligs van mij. En we hier eigenlijk hebben toch dat het maar dit soort waren. Ik geloof dat we dik 20 mensen hebben. Ik geloof dat hier nou ongeveer 20 mensen aankomen van de Twaan Heel. Ja. En de 10 kilometer is nog onderwijs. En die komt je straks ik aan. Ja. En je mensen hier. Ja. In ons eigen tuin. Heel gezellig. Ja, heel gezellig. Even een dank aan de mem die snert maakt en gluwijn en broodjes knak en alles. Het is hier echt hartstikke gezellig en dat komt mij omdat er de omroeptocht, we moeten ook even waljekoeken nu delen, dus dat wordt echt die toch wel moet en Elske die bij je drukt waren om waljekoeken uit te delen en dan is hier nog snet, dan is hier van alles. Schelte, dan maakt dit wel een enorm warm gevoel, denk ik me zo voorstellen. Dat al stichting. Ja, maar dit waren dat ik wel een beetje een warm gevoel. En zonder deze mensen en donateurs die we hebben, komen wij niet zo ver. Dus inderdaad, dat jouwt een heel warm gevoel. En dan ben ik hartstikke grutskop dat we dit zouden organiseren, kennen en mooien. Ja. Ik toch nog wel nieuwsgierig, hè? Hoe zit je weet niet? Ja, de feestvreugde die is er. Ik ging gewoon lekker tussen de vlaggetjes in. Ik ben toch nog wel nieuwsgierig, hè? Hassie-bassie-tocht. Hassie-bassie, wat is dat nou, jongens? Een hassie-bassie. Ja, dat is een beetje ontstaan onder het Christdiner. Even een slokje onderwijs. Ja. Dus mensen die het mooi rennen, die krijgen onderwijs even een slokje. Ja. En om ze een beetje in opverromen, dit waren even een beetje op te warmen. Oh. En vandaar dus de hassie-bassie-tocht, omdat ze een hassie-bassie krijgen en een drankje. Dat is zo'n grifslagje, denk ik, om het hier lekker warm te krijgen. Jongens, gaan we het een beetje naar het zin? Ja! Nou, dat is hartstikke best. Arjen, ja, absoluut. Ik jou het stokje aan zijn trog vanzelfs. Roelof. En dan wil ik zien die Arjen en zien al die trouwe harkers en al die trouwe sjuggers nog zeggen. Maar het is er een prachtig mooi 2008 van, hè?
Dank u wel, mooi zijn. Timo Jepkemade. In Mantrum bij de Hassie-Bassie-tocht. Toch bij de les, zo'n plakker omheeg. Van Gurbe verliezen hier nog 92, 85 de 34 plus. De Frieske Top 100. Ik ben in de 40 en dat is de krek wat tussenin. Doch krek als jong ben, maar je weet het, dat is maar skin. Want in het veld mij al mijn maten, ik amper lucht meer om te praten. En hij hoor en viel ik rek een kriesken in. Ik speel je voetbal bij de 34 plus. Zul je hem wel zeggen, dat is verdomd een hele klus. Elke zaterdag op een paard en ik niet zwet weer in de naad. En vlok en skellen ken we alle jawel dus. Hey Gret de Kloot, zet nou dat voor. Of kerst de goal net fine, wie is just de Rio en smoor. Do dikke dweil, lis breed die bal. 34 plus, oh wat een lol. De directeur, de journalist, de stucador. De ien op kiep, de oren bek en ik steen voor. Voor en hij niet net de meest, maar ook we gas dan we beest. En get het misbrult, hiel het overtal in koor. Hey Gret de Kloot, zet nou dat voor. Of kerst de goal net fine, wie is just de Rio West spoor. Do dikke dweil, lis breed die bal. 34 plus, oh wat een lol. Zul je hem wel zeggen, het komt er echt nog wel op hoor. Want we hadden hier een bol, maar amper het verstand. Broers en bronnen als een gek, een skop in kruis, een grauwe sek. En ik psychisch worden we net bepaald bedoeld. Hey Gret de Kloot, zet nou eens voor. Of kerst de goal net fine, wie is just de Rio West smoor. Do dikke dweil, lis breed die bal. 34 plus, oh wat een lol. En klinkt dan eindelijk het laatste fluitsignaal. Ben alle over als Beethoven slaagt normaal. En dan gauw naar de kantine voor de echte sportbenzine. Maar ik bestellen dit wel in uw eigen taal. Hey Gret de Kloot, we hebben dus bier. Of kerstpop net vinden, als de heden achter het hier. Doch voor een krat, als een hamer vol. 34 plus, oh wat een lol. 34 plus, oh wat een lol. 34 plus, oh wat een lol. De 100 grootste Frieske hits. Omroep Friesland. De Frieske Top 100. Nummer 84. Ik kom nooit meer bij de dokter, want ik viel me fit. Kan nooit meer last van schurft en ik net van spit. Ben nooit meer handicapt, kan ook een goed recept. Dat huilt zijn kroot in zit. Ik ha enkel nog eens last van soms wat pijn in de kop. Maar daar neem ik dan maar gauw een slok elixir op. Ik had mezelf voorschreeuwd, alles wordt verdreun. Ja, mijn bevrijdingsroep. Oh ja, de Berenburg is mijn chirurg, mijn shamaan, mijn heilsoldaat. Oh ja, de Berenburg zit in mijn murg, mijn allerbeste maat. Oh, mijn allerbeste maat. Alles wat je eet en drinken door is net goed. Maar zonder dokter had geen krupsjes en geen heuvelmoed. Net meer onder de mes, net meer last van stress. Alleen het tienerbloed. Ik drink zoveel uit de flessen, want dat zoekt meer om. Een glas is toch een glas en ik ga geen afwas, kom on. En ik stap je neer, dat begrip mijn deer. Kind leven, nowhere on. Oh ja, de Berenburg is mijn chirurg, mijn shamaan, mijn heilsoldaat. Oh ja, de Berenburg zit in mijn murg, mijn
Frieske dags nog heel lang staan. Dus wat maakt het nog? Neem me nog maar in. Ik neem een van die, doe neemt die van mij. En de nacht is lang nadien. S'avonds doe ik al mijn centen en sjoeg nooit de lucht. Ik zit gauw eens in de kroeg en daarom haak ik nog te klepje. Maar één keer ik haak geen pijn meer. Ze is nou zelfs, dat is mooi betaald. Oh ja, de Berenburg is mijn chirurg, mijn shaman, mijn heilsoldaat. Oh ja, de Berenburg, ze dient mijn murg, mijn allerbeste maat. Oh, mijn allerbeste maat. Oh ja, de Berenburg is mijn chirurg, mijn shaman, mijn heilsoldaat. Oh ja, de Berenburg, ze dient mijn murg, mijn allerbeste maat. Oh, mijn allerbeste maat. Oh, mijn allerbeste. Oh, mijn allerbeste maat. Olé! Pieter Wilkens en de Berenburg is mijn chirurg. Ja, die stie op nummer 84. Een fris slokje alweer, hè? Vliegen hier succes, maar vorige uren hingen wij alweer een slokje van de hoenekop. Maar nou dus Pieter die de drank besjongt op plak 84. En Gurbe Douwstra, voor Hassie Bassie, dranksprutsen, hè, de 34 plus, sportmachine, de bier. Van Berenburg naar bier. Die is die op 84. Kwamen van het album This is Twarm uit 2011. Ja, Jan Terpstra. Beste kleer van jongen. Ja, heel wel. Mooi zo. Ja, ik zeg alleen maar hits tegen. Ja, dat komt ook goed, want het is de Frieske Top 100. Hè. Mijn lijst, maar die list. Het zit al hier op friesketop100.nl. Morgen dan meld ik me weer. Dan is het Nijers Dij, dan hebben we de vlerende start. Maar Jacob Stelwagen en met mij. En dan vleren we dat Nij hierin. Dus ik spreek die graag dan. Dan hebben we leuke muziek. Fysiekjes. Nijers Weensken. Kom maar op, komt helemaal goed. Dat is morgen te mietje bij Omroep Friesland. Ik haf er nog één. En die komt van Adrie de Boer. Nijbin. Dat is een mooie afsluiter. Op 83. Ik hoop je wel dat Adrie het vleertuig een beetje mee... en dat het er net in stapt. Dan zullen we hem gewoon weer om. In de top 100. Want waarom kom ik hier nou? Nou ja, het is Country Roads in het Frieske. Adrie de Boer. De dik op 83. Hoi. Als de hemel is uit Friesland, heiden bosken, het waard de kluis maren. Eeuwen lien ons tien uit eb en vloed, en barbere meeske hanen, het leven is de goed. De dik, breng mij thuis, naar mijn steen, naar mijn huis. Hier in Friesland wil ik wezen, dik naar huis, breng mij thuis. Dien verhalen leef je verder, wees bijzonder, dat zal altijd zo blijven. Viel in warmte, elke dag op mij. Ik zal daar niet vergeten, ik ben gek op die. De dik, breng mij thuis, naar mijn steen, naar mijn huis. Hier in Friesland wil ik wezen, dik naar huis, breng mij thuis. Ik keer een lied in de mondtijd op de radio. De wiezen en de woorden brengen mij voort waarom. En onderwijs krijg ik in ieder het gevoel dat ik al lang naar hoesta maat. De dik, breng mij thuis, naar mijn steen, naar mijn huis. Hier in Friesland wil ik wezen, dik naar huis.
Voor bedrijfscommunicatie, datanetwerken, wifi en camerasystemen stenen wij van Faber Telecom en Data en in het nieuwe jaar bij graag van jou kleer. Een noffelijk en zo'n 2018 te wensen. Scootmobiel Friesland wenst jou een zoon en mobiel 2018. In onze showroom in Sint-Nick vinden jou een rom assortiment van luxe en comfortabele scootmobiel. Goeie voornemens voor het nieuwe jaar? Verhoring van bank misschien? Stap oor naar Regiobank in 2018. Open je rekening bij een regiobank bij jou in de buurt. Wierda en Partners Vermogensbeheer in Assen bedankt al haar klanten voor het vertrouwen het afgelopen jaar. En wenst iedereen een gezond en gelukkig 2018. Ameloon, jouw beste voornemen van 2018. Vakantiepark Klein Vaarwater wenst het al haar gasten een schitterend, inspirerend en dwarsem najaar. Binnen jou de Wally Koeken Ekkelseid. Dan niet naar hier, maar wel lekker onder de Molkwaarder Koeken. Alle meewerkers van Molkwaarder Koeken willen jou een prachtig, gelukkig, maar vooral zoen naar hier te wensen. Molkwaarder Koeken, elke dag een feest. Woonzorg Nederland wenst het haar hierders in 2018 een soort wenplezier. Mijn Woonzorg Nederland, noffelijk wij in Friesland. Drukkerij van der Eems. Belutsen, Vuur, Nieuwsgierig en Drive. En in 2018 stieren wij graag weer voor jou kleer. Maakt. Kijk op euronics.nl of kom naar een winkel bij u in de buurt. Euronics. Best of Electronics. Deze reis wordt mede mogelijk gemaakt door de Jong Intravakanties. Oeh la la. Precies wat uw woning nodig heeft. Onderhoud.nl. Kom deze kerstvakantie naar IKEA en ontdek heel veel nieuwe producten. Maak je dagje uit compleet en kom met het hele gezin. Want kinderen van IKEA Family-leden eten gratis. De actie loopt tot en met zondag 7 januari. Kijk voor meer informatie op ikea.nl. Aandacht maakt alles mooier. IKEA. Denk je aan een Renault Clio hatchback? Maak er dan maar een Clio Estate van. Tijdens Salon de Promotion maakt Renault groter denken mogelijk. Want tot en met 7 januari profiteer je van de beslisbonus tot wel €3000 op alle modellen. Bekijk jouw beslisbonus op Renault.nl. Liever rijden voor een vast bedrag per maand? Profiteer nu van een extra scherp Renault Private Lease tarief vanaf €169 per maand. Op basis van 60 maanden en 10.000 kilometer per jaar. Bekijk alle actievoorwaarden op Renault.nl. Universal Select is net zo spannend. Het is een complete zorgverzekering. Al voor €195 in de maand. Hey, oma, hoor je dat? Daar hou je de centjes mee over. Centjes voor in jouw spaarpot zeker? Universal Select. Sluit nu op unive.nl of in een van uw winkels in Friesland. Unive, daar plukken jou de vruchten van. Heb je al een Renault? Doe dan nu de wintercheck voor slechts €14,95. Of gratis voor mijn Renault Plus leden. Kijk voor de actievoorwaarden op Renault.nl. Ja, het is weer hebben bij Woonexpress. En dat betekent groot voordeel voor jou. Want je haalt de mooiste meubelen nu extra voordelig in huis. Zo krijg je deze week maar liefst 15% korting op alle banken. En 20% op karpetten. Als je daar niet hebberig van wordt, dus wees snel, want op is op. Wat je ook zoekt, Woonexpress heeft het. Voor bedrijfscommunicatie, datanetwerken, wifi en camerasystemen stenen wij van Faber Telecom en Data en in het nieuwe jaar bij graag van jou kleer. Een noffelijk en zo'n 2018 te wensen. 24 uur dijs op omroepfriesland.nl, de Omroep-app en 92.2 FM. Omroep Friesland. Oorstemt op dij. Dit is Jeroen Tjepkema met het NOS Journaal. Een uur geleden is in het Australische Sydney 2018 ingeluid met een groot vuurwerkspektakel. Er zijn naar schatting 1 miljoen mensen op de been. Een aantal eilanden in de Grote Oceaan en Nieuw-Zeeland gingen Australië voor. In België zijn vuurwerkshows in Oostende en Brugge afgelast. Vanwege de harde wind en hoog water is het niet veilig om het vuurwerk te laten doorgaan, zegt de politie. Of er in Nederland ook vuurwerkshows worden afgelast is niet bekend. Op een parkeerplaats langs de A58 in Noord-Brabant is een man gisteravond met geweld beroofd van zijn auto. De dader sloeg de man bewusteloos, haalde zijn zakken leeg en reed weg. De beroving was rond 11 uur op de parkeerplaats bij Gilze.
De 59-jarige man werd met een voorwerp buiten bewustzijn geslagen. Toen hij bijkwam lag hij in een plas bloed met een forse hoofdwond en een gebroken hand. Zijn auto bleek weg. Het slachtoffer is opgenomen in een ziekenhuis. Hij heeft geen signalement kunnen opgeven van de dader. Iran heeft berichtendienst Telegram geblokkeerd, zegt de directeur van Telegram. Volgens hem is het gedaan om te voorkomen dat betogers met elkaar afspreken waar ze gaan demonstreren en video's van protesten delen. De afgelopen 3 dagen is op meerdere plaatsen in Iran tegen de regering en geestelijke leiding gedemonstreerd. 2 betogers zijn omgekomen. Volgens sommige bronnen zijn ze door de politie doodgeschoten. Schaatser Kai Verbij mag van de KNSB op de winterspelen ook op de 1000 meter uitkomen. Hij had zich geplaatst voor de 500 meter, maar raakte voor de 1000 meter geblesseerd aan zijn lies. De wereldkampioensprint krijgt toch nog het 3e startbewijs, omdat hij volgens de schaatsbond de afgelopen jaren toonaangevend is geweest op deze afstand. Thomas Krol, die 3e werd in Heerenveen, moet nu thuis blijven. In totaal verschijnen in Pyeongchang 10 dames en 10 heren uit Nederland aan de start. Het weer, het blijft grijs en regenachtig bij ongeveer 12 graden. Rond de jaarwisseling trekken enkele buien over, mogelijk met hagel en onweer. En het wordt dan een graad of 7. Dit was het NOS Journaal. Goedemiddag, 12 minuten nu trein is het. De Frieske Top 100 is er al plat voor. Televisie en radio is alles te volgen. Maar dadelijks op nummer 82. Hintje? I don't know what I've been told. Eskimo Boozie's mighty cold. Goed nieuws voor alle buiskluisteraars. Bij Kanaal Digitaal ontvang je meer dan 400 zenders, waarvan 60 in HD. Met gratis Europese topfilms on demand. En met de Kanaal Digitaal TV-app kijk je waar en wanneer je maar wilt. Het basis HD-pakket is er al vanaf €22,95 per maand. Kijk op kanaaldigitaal.nl. Kanaal Digitaal. Ontdek iets bijzonders. Ameloon, jouw beste voornemen van 2018. Vakantiepark Klein Vaarwater wees het al haar gasten een schitterend, inspirerend en dwarsem najaar. Goeie voornemens voor het najaar? Verhoring van bank misschien? Stap oor naar Regiobank in 2018. Open je rekening bij een regiobank bij jou in de buurt. Uw riool verstopt? De Winter Rioolservice. Kijk op www.uwriool.nl. Het zijn mooie wensweken bij Electroworld met speciale oud- en nieuwaanbiedingen. De 55-inch Samsung Ultra HD Smart TV nu met €300 korting. U betaalt slechts €899. Kom langs bij uw Electroworld winkel of ga naar electroworld.nl. Graag gedaan. Electroworld. Sla je slag, want de opruiming bij Trekpleister is begonnen. Nu 50% extra kassakorting op speelgoed, woondecoratie en kleding met een roze sticker. En wekelijks nieuw aanbod. Trekpleister. Altijd meer drogist voor jou. Deze week 40% korting op je badkamer? Check! Met aanmerken? Check! In verschillende stijlen? Check! En een gratis wandcloset? Dubbelcheck! Het grote badkamervoordeel van Sani Direct. Een complete badkamer voor de laagste prijs. Dat wil je direct, toch? Sani Direct. Direct wat je zoekt. Direct de laagste prijs. Wierda en Partners Vermogensbeheer in Assen bedankt al haar klanten voor het vertrouwen het afgelopen jaar. En wenst iedereen een gezond en gelukkig 2018. Scootmobiel Friesland wenst het jou een zoen en mobiel 2018. In onze showroom in Sydney vinden jou een rom assortiment van luxe en comfortabele scootmobiel. Binnen jou de Wally Koek en Ekkelset. Dan niet naar je hier, maar wel lekker onder Molkwaarder koeken. Alle meewerkers van Molkwaarder koeken willen jou een prachtig, gelukkig, maar vooral zoen naar je wensen. Molkwaarder koeken, elke dag een feest. Drukkerij van der Eems. Belutsen, Viewer, Nieuwsgierig en Drive. En in 2018 stieren wij graag weer van jouw kleer. De Frieske Top 100. Ont middernacht. De 100 grootste Frieske hits. De Frieske Top 100. Johan Terpstra. Nummer 82. I don't know what I've been told. Eskimo Boozie's mighty cold. Jappie had een grote bek. Jappie had een grote bek. Jappie zwets graag uit de nek. Jappie zwets graag uit de nek. Het leger maken hem een man. Het leger maken hem een man.
de commando's. Jappie Commando. Nou, Hoenekop, je poerbaas. Ik had vorige week weer op een geheime missie bij in het midden van Afghanistan. Voet ik wel in het zitten Taliban. Zwetse zweren aan het leeuwen. Doe kister wonen, een boekoe schreeuwen. Een beste jongen zo goed als ballen. Maar de master zal er maat eens toedreeuwen. Jappie Commando! Lessen, weer als haar ogen in je dikke houwerij in de cruise. Zo'n mee de tos nu de bek bij schoppen. Laat ze het doen achter de bar verstoppen. Jappie Commando! Als ik niet geen licht en geet het raar en dan ren gelijk de hele kroeg vast als lastig. In een voetbalkantine, ik verrooi daar gewoon in een vechtmachine. Zwetse zweren aan het leeuwen. Doe kister wonen, een boekoe schreeuwen. Een beste jongen zo goed als ballen. Maar de massa zal er maat eens toedreeuwen. Omroep Friesland, de Frieske Top 100. Goedemiddag, welkom bij de Frieske Top 100. 9 minuten door het rijden is het. Ja, het verhaal hoe Jappie Commando, die krijg ik op televisie te zien, maar de clip erbij. Wat is dat een prachtig, hè? Dus ja, als de radio on, zet dat ik de televisie er nog bij on, want zo komen die clips ik voorbij. En dat wie ik te zien het verhaal hoe Jappie Commando op nummer 82 in de Frieske Top 100 van de Hoenekop. Ja, en het verhaal dat is nog mooier op de Scheepswerf, waar Emiel Wurken, kamerleverancier, die het altijd in legerbroek on hier. Die hier er altijd on. En op de werf ging ik sterke verhalen over een ex-commando. Toen kwam er een vechtpartij op een dij en wij zien het de ex-commando, ja, onder de tafel. Ja, we komen de Hoenekop in de Frieske Top 100 nog 6 keer zien, om erbij het ziende plakje aankomt binnen. Want ja, het ken ik nou wel dat ze ergens in die top 10 staan, want die is nog net bekend. Dat horen we stiekem wat geheim. Mooi dat je erbij bent, radio en op televisie de Frieske Top 100. Foto's en berichten via de Omroep app. En wil je een bericht mailen, dan kan dat via top100@omroepfriesland.nl. Ik zie je wat berichten binnenkomen. We wensen je alle vrienden en familie volle lok en zijn in 2018. Een vriendelijke groetnis van Jacob Fokje, Jeltje Volkersma uit Oude Maddem. Langs deze weg wil ik tante Paulien Arns feliciteren met haar verjaardag. En verder is iedereen de beste wensen voor 2018 van Francina. En leven heid en mem voor 2018. Volle lok en zijn natuurlijk. Op zaterdag, als ik vrij ben, weer een biertje en een snackje. Dikke Tuut, Hinke en Ben en Tjallen Kloosterman. Die wenst in sportvrienden van trimclub Odi een sportief naaier. Was die brug niet kwijt, gooi ze het bij u naar binnen. Hè? En Roelof Lausma, die is in de provincie. Het kan wezen dat er misschien wel op je tijdel komt. En dadelijk zit ik te jaren en te zien in deze uitsturing. Dadelijk op nummer 80, het langste nummer van het album Summertime. Wat uitkwam naar aanleiding van de Summer 2000 reunie. 8 minuten en 28 seconden. Maar eerst op 81, de kast. Ik had die leef. Omroep Friesland, de Frieske Top 100. Nummer 81. Ik weet net als stoos is te wachten op een vriendelijk woord van mij. Als ik die oproep in mijn gedachten, dan word ik zo blij van die. Ik voel het als ik die voorbij ren, als ik die sjochtdienst in beheer. Het zit in 100.000 flinters, die het zwiet zweven trok mijn leer. Ik had die leef, mijn hele lippen,
Het is volle meer als houden van. Het is kret, al was het al in mijn bloedzist. En ik ken er niets in van. Die mooie eigen liedje maar. Ik ken er zijn ondergaan. Het is een bjusterbarlijk barn. Ik rijd het van Jereveen. Ga die leef, ga die leef. Ik ga die leef, wat mag ik zonder daar? Ben maar fjouwer lietse wutjes. En al maakt het dus dat soms wat bang. Ga die leef, vol over sterren lang. Naast het alweer opstierst. Ik zie het in een zimmerske bij. Ik ben al weg als het ouders voor het eerst. In mijn allermooiste trui. Het is mijn man die samen vastpast. Als wie keur je langs de veert. Het komt dek en dat is nou het vreemde. Terug soms haast hier en daar. Niet, ik ga die leef. Jouw liedse wutjes. En al maakt het dus dat soms wat bang. Maar die leef, jeetje bloemenkort zo slaan. Genoeg als ik denk tot jou. Al was te laag als het alle macht. Ik zie het als de wereld stervelt. Naar het wild, vrijen in de nacht. Het is die tinteling, dat brieske, en daarom is het al van mij. Als ik daar in een shop, dan denk ik, God, daar gaat een engeltje voorbij. Ik ga niet leven, ik ga niet leven, ik ga niet leven, wat mag ik zonder daar? Ik mag jou wutjes. En al maakt het dus dat soms wat bang. Ik ga niet leef, 20 scootjes lang. Ik zoek 12 mensen, hand in hand bij de wc. Is hier van mijn grootste wezen. Ik ga niet leef, en naar de oude. Jouw liedse woordjes. En al maakt het is dat soms wat bang. Ga die leef, 110 keer chillen lang. Ik ga die leef. Mijn hele leven lang. Hoi, ik ben Siep van de Ploeg. En vanzelfs haak ik naar de Frieske Top 100 bij Omroep Friesland. De 100 grootste Frieske hits. Omroep Friesland. De Frieske Top 100. Nummer 80. Oh, ik weet het allemaal al te goed. Kijk eens waar alles juist te doen. En wij beginnen bij de mannen via de week in hierbij. En ik hier nog weer van, deze mooie van was het al geweest. En allemaal nu de klassen weer een feest, jaloers op mij. En dan viel je waar, maar kleuren goed van die. En dit gevoel in mijn leven, dat is de vriend van mij. En we gloeien als het is, wij smeten het vuur. Gloeien als het is, wij smeten het vuur. Dan kom op, honey time. Hey, kom op, honey time. All you
schat en zuster met de liefdesbrug. Met de liefdesbrug. Paradies waar je desnoods lucht. Mama doet die best en is mij net doet het de rest. Ik weet net hoe het hier maar ik ben God in draait. We weer een apenzakje neer, we weer een andere. We kennen ze nu de hele jongen, ja, we kennen ze nu van Jonas de Jong. We kennen ze nu de hele jongen, ja, we kennen ze nu van Jonas de Jong. We kennen ze nu de hele jongen, ja, we kennen ze nu van Jonas de Jong. We kennen ze nu de hele jongen, ja, we kennen ze nu van Jonas de Jong. Op dit moment in de radio door van de Friese gemeente wordt dadelijk de spanning is te stijgen. Laten ze niet de grote tribunes, laten ze scoren, kunnen op een hek van de mensen. We zijn weer in Holland en er wordt dadelijk voor die werken in de oren, maar het is met de middellieden. En de bal is weer voor gooi. En de spanning is een beetje bij mij. Waar ben je ontkenning van de wintertrio? We zeggen nu aan de door, nog een beetje we zijn weer voorbereid, we zijn weer dagelijk. Het keer in de middelen, we zijn weer dagelijk. Ik heb dus geen eens bal. En de opslag die door over de verricht. Ik wil het weten nog. Waar heb je verder geen? Het is mijn leven. Het is mijn leven voor eeuwig als mijn neder. Het is mijn neverlitten, maar ik stoom me gelukkig toe. Vertel het niet gauw. Neemt mij mooi met stukjes, dan wil ik lekker die vrouw. Het is mijn leven. Het is mijn leven voor eeuwig als mijn neder. Het is mijn neverlitten, maar ik stoom me gelukkig toe. Vertel het niet gauw. Neemt mij mooi met stukjes, dan wil ik lekker die vrouw. Ik wil het weten nog. Waar heb je verder geen? Het is mijn leven. Het is mijn leven voor eeuwig. Ook een sleephuis, leven, leven, ook een sleephuis. Als ik een sleephuis ha, dan jou ik die het aan bedienen maand ziet. Als ik een sleephuis ha, leven, leven, ook een sleephuis ha, echt weer mij. Als ik een sleephuis ha, dan jou ik die het aan bedienen maand ziet. Als ik een sleephuis ha, leven, leven, ook een sleephuis ha. Als ik een sleephuis ha, dan jou ik die het aan bedienen maand ziet. Ik wil het weten nog. Het is mijn leven. Het is mijn leven voor eeuwig als mijn neder. Het is mijn neverlitten, maar ik stond niet gelukkig toe. Vertel het niet nou. Neem de mooi met stukjes, dan wil ik lekker die vrouw. Ik wil het weten nog. Waar heb je verder geen? Het is mijn leven. Het is mijn leven voor eeuwig. Nou, kom op, jongetje. Wat wordt het? Kom op, jongetje. Gaat die hele nacht ontdekt, hè? Wat wordt het? Ja of nee? Wat wordt het, jongetje? Ja of nee? Als ik een sleephuis ha, leven, leven, ook een sleephuis ha. Als ik een sleephuis ha, dan jou ik die het aan bedienen maand ziet. Ik wil het weten nog. Als ik een sleephuis ha, leven, leven, ook een sleephuis ha. Het is mijn neverlitten. Als ik een sleephuis ha, dan jou ik die het aan, dan jou ik die het aan, dan jou ik die het aan. Waar heb je verder geen? Het is mijn leven. Het is mijn leven voor
prachtig. De kast en Maaike Schuurmans. Paradise bij het dashboard Ljochje. Ja, Oranje 82 en nou 80. Die foto of bericht ik ben de Frieske Top 100 op radio, televisie, internet. Zorg je dat de app van Omroep Friesland op die telefoon hast. Hij is vergees voor Android of iPhone. Start de app Klik op appke en stuur die foto of bericht. En voor als het wist, bist op radio. En tv. Omroep Friesland. De Frieske Top 100. Ja, en Siepie docht goeie zaken, want daarvoor op je 80. Ik kom heug zo'n plakjes. Vorig jaar weer dat 88. Ik had die leer van de kast. Dus Siep dat goeie zaken, zeg maar. Ja, mooi hè. Afkomstig van het album Simmer Time dat uitgebracht was in de simmer van 2000. Crack Paradise bij Dashboard Ljochje. En dat kwam terug Simmer 2000. Reizen muziektheater, mijn meewerking van de kast. Ries Gratema, Pieter Wilkens en Maaike Schuurmans. Bezochten in dat hier, misschien wisten er wel een aantal Friese steden. En de opnames van het album vonden plak op 14 en 15 juni van het jaar 2010 lang waren. Het is de Frieske Top 100. Ik krijg hier een brugje. Even wat bellen naar, wat naar de omroep. Jikke, ja, die is wekker maken terug de zusters in Zwettenheim. Ontol worden word ik wekker. Blauw ik wekker. Want ik mat die Frieske Top 100 jaren. Nou, mooi dat de radio erbij aan hast. En hier dan ik, Gerbert zo'n team van Friendship, wenst iedereen een goede jaarwisseling. Volg ons op Facebook en Insta. De groeten komen van Jaap Auke. En dan de brandweer van Balk wenst jou een brandveilig 2018. Als ik binnenkom. Nou, ik hoop dat het daar in Balk restig voor in is. En ik denk voor een brandweer die op dit stuit de boete zit en het waait het dat het goed uitkomt. Want ja, goed, die pilt, het vuurwerk zal een beetje zinvallers is maar. Dus misschien voor de brandweer weer een positief verhaal. En Walter Postma die appt en door op naar Scootje seizoen 2018. De groepen bemanning Scootje TT. En bij de Turkterras nog een liedje. Lietse 2 uurtjes werkje bij Landel Econ staat mij de Frieske Top 100 ervoor. Het is echt geniertje. Noem het 79. Want we gaan hier de lijst gewoon terug, hè. Zij is dat Marcel Smit, die vinden we op 79. Zak het was zandje in plakjes, maar het bloot zo'n prachtige plaat. En die tekst die zit zo goed in elkaar. Zet de radio wat harder op de televisie en muziekje het even te volgen. Omstekeerd. Als het oerdwam wordt, dan die ik alles zo om. Stapte ik in een zeil voor mensen uit de kust. Op een feest mijn gebak en de juiste muziek. Al je bloemen en geen vriend die het mist. Ik voor een hoes en een groot kapitaal. En ik loerde thuis wat naar een wiefke van de zwaar. Een dikke Mercedes, die bracht me te plak. En de beste bazen kregen me net waar. Omstekeerd, alles oors om, door mijn lippen maar omstekeerd. Omstekeerd, van toek naar dom, ik wilt oors omstekeerd. Mijn hier van Gries, een mooi donkerbruin. En ik was voordirecteur van een grote fabriek. Mijn bulder wat stadig omgeven. En ik begon mijn succes in de muziek. Eén keer in het hier, wat zo'n keer in een week. En ik was stadig onweer gek op mijn vrouw. Ik pafte een pakje dijs en ik dronk whisky als wetter. Want longen we de kinderen. En een kater komt net gauw. Omstekeerd, alles zo door mijn lippen, maar omstekeerd. Omstekeerd, van toek naar dom, ik wil oors omstekeerd. Wij squallen we te makje, als het alles al wist. En in de jas van het leven dan pak ik me rijst. Ik roep al mem als ik kleer in mijn skieten. En nu scheidelijk alles medaille en die vindt het wel best. Want eend nog een flesje en dat is gebeurd. Nog even jonge mannen in het lief van uw man. Ik go van een centimeter als 50 naar je millimicrometer. En het laatste wat ik ja, is uw heid. Zien stem. Ja, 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 ja. Wie zit erin? Als het een jongen wil, nemen we Marcel. Omstekeerd, alles oors om, door mijn lippen maar omstekeerd.
toek naar dom, ik wil oors. Omstekeerd, alles zoals op, door mijn leven maar omstekeerd. Van toek naar dom, ik wil oors. Omstekeerd, alles zoals op, door mijn leven maar omstekeerd. Omroep Friesland. De Frieske Top 100. Nummer 78. Mijn leven wie, hij is altijd gaar. Ik wie alleen op een paard. O, zij ze men verleend en zij benauwd als wie kan doet de nacht net zwater koel en ik zag net verder hoe voel ik die do zes me en namens me mij als wie het gewoon. Want als ik val, storm ik feest, ben ik oeral, doe jouws me rest, lik uit het lucht verdrukt, dan best voor mij meer als een vreugd. Wat ik hek doe en wat ik hek ben, ik weet ook op die bouwen ken. Ontnemen ons jouw mij zijn moed, do feels min zwaar, do sjochts min nood. Want als ik val, storm ik feest, ben ik oeral, doe jouws me rest, lik uit het lucht verdrukt, dan is voor mij meer als een vreugd. Lik uit het lucht verdrukt, dan is voor mij meer als een vreugd. Gerbrich van Dekken en meer als een vreun. Nummer 78. Omroep Friesland. De Frieske Top 100. Albertje de Boer uit Zusterveen zei het. Wens je Elsen in een zoen en lokkig en sportief 2018 taak groetnis. En Doorde van der Hoek en zijn gezin wens je vanuit Uithoren. Elsen in een gelukkig naaier. En in Dordrecht wordt er ik naar de top 100 zien. Dan maar we even zwaaien, denk ik. Dat is naar Henke van de televisie. Henke, goeiemiddag. Goeiemiddag. Dordrecht. Hoe dost u dat op televisie? Is het Omroep Friesland werk te ontvangen? Ja, nou, gewoon, ik heb de televisie Friesland erop staan, hè. Dat maakt je wel verzwaard dat je in Dordrecht werkt, vind ik. Ja, Dordrecht. Hoe best er staat al aangekomen in Dordrecht? Ik ben hier vanwege werk ben ik hier komen, want ik werk in de zorg en ja, toen ik hier in Friesland kon je werk meer krijgen, jawel, dus vandaar. Ja, en hoe lang ben je er al?
Een hier of 12 denk ik nou, Kreetje. 12 weer. En die Friese taal, die gaat ook goed, hè? Poeh best. Ja, maar de hele familie werkt er. Ik ga nog nou, dus kom een week maar gauw eens even los. Ja, en je praat gewoon thuis Fries. Nou, ik ben hier alleen nog steeds maar. Maar thuis, maar ik... thuis werd er nog ook zo'n Fries praat. Mooi. Nou, 2018, wat ben ik goeie voornemens? Daar ben ik wel even nieuwsgierig naar, Henk, hè? Nou, mag ik wel zonbril, dacht ik zo. Dat is het wichtigste, hè? Zoens. Ja, daarom. Hè? Dat maakt maar. Maar ik mis wel een nummerke. Dat is wel jammer in de top 100. Oh, en dat is? Zwarte Haan. Zwarte Haan. Zullen we eens even zien? Ja, misschien komt er nog voorbij, hè? Want ja, volgens mij zitten er net meer in. Nou, de nummers 10 onder mij Ian ben er net bekend, hè? Die ben al geheim. Dus ja, je weet het net. Je weet net dat Zwarte Haan daarbij zit. Nou, goed. Ja, dat even nog dat voelt wel mooi werden. Dat is mijn veske dat mij ook zo dierbaar is. Oh, mooi. Nou goed, dan. Nou, we wachten het al, hè? En dan tak komt hier stemmen, hè? Op die plaat. Ja, maar ik stem dit hier. Ja, oké. En wat zie je er nog meer in die favoriete 5? Leerlied Wiefke. Ja. En het Frieske Hinder. Oh ja, nou goed. Misschien komt dat al voorbij dan. Hey, Henk, die komen nog voorbij. Oh, maar, dat gaat al in de holle. Heel goed. Nou, die hekken in de holle. Maar ja, Zwarte Haan hieker ik ook graag in. Nou, dus, misschien dan tak komt hier. Of ergens in die top zien. Dat ken nog van de beetje. Dat is zo mooi wezen. Dan voor Pakenteam ik wel heel mooi vinden. Dus vandaar. Henk, ik wens je een goede ierweksel daar in Dordrecht. Ja, dankjewel. En hoor lekker de radio, televisie hoor, hè? Ja, dat zit ik zeker dan. Mooi. Leuk die spritsen te hebben. Hoi. De Frieske Top 100. Omroep Friesland. Nummer 70. De weer douchen in het warpshoes en ik dacht, en maar ik hinnen. Dit lieke mij wel wat, dat ik bellen een vriendinnen. Mijn mooiste jurkje aan, hege hakjes aan de voet. Ik bezeeg me in de spiegel en ik dacht, dit liep het goed. Toen wij de wien en we stien alles kofke bij de tap. Kwam er een jongen op bij jou en die wie nog net echt knap. Hij bezeeg me op en del en joeg zijn eigen goede kost. Ik kreeg het zuur warm en toch zit hem maar vast worst. Ze Famke ken ik daar net ergens van. Zajagen, voor die ben ik de ideale man. Zajagen, was stom misschien wat drinken van mij. Zajagen, het jurkje had mama zo mooi dij. Zajagen, nou ik ben aardig, maar leven waar bestoot. Zajagen, voor mij best als een schitterend cadeau. Zajagen, dat pak ik als mijn alle liefde uit. Zajagen, ik zit het in oma liek in de snuit. Dat zajagen. Je kan nog niet meer, hier niet in de skimminocht. Het allerlijfste hiek, die vent een flinke klap verkocht. Ik wil wel weer op huis om een jong die weer bedoen. Ik mocht die vent net leien, maar zijn gloeperige toon. Ze is van de ken ik daar net ergens van. Zajagen, voor die ben ik de ideale man. Zajagen, maar stom misschien wat drinken van mij. Zajagen, dit jurkje had mama zo mooi dij. Zajagen, nou ik ben hagen, maar leven waar bestoot. Zajagen, voor mij best als een schitterend cadeau. Zajagen, dat pak ik als mijn alle liefde uit. Zajagen, ik zit het in oma liek in de snuit. Dat zajagen, hield die dicht, dan kan ik naar mij daar. Maar eigen lieke glaai en glun. De rook van bier en zwieren check, dit kom je fiest te kijken en ik zei. Sis Agen, hast du misschien een keer zijn vreun? Jurkje had mama zo mooi dij. Zajagen, nou ik ben hagen, maar leven waar bestoot. Zajagen, voor mij best als een schitterend cadeau. Zajagen, dat pak ik als bij alle liefde uit. Zajagen, ik zit het in oma liek in de snuit. Dat zajagen, shoo-be-doo-be-da. Zajagen, shoo-be-doo-be-doo-be-da.
76. Wie als een zinnen in een nacht die ik nooit een keer verwacht. Ik wie verrast liek als een berg. Door is te samen uit het neerkamp als een vloot weer om in leer. En in een week verlend. Het bin de koeltjes in wangen, die mooie zette handen. De krultjes in die hier en de warmte in die stem. De twinkeling in die negen, die maakt het mij verlegen. Het brengt mij naar je al de fleurig zin. Ik giet maar in seconde contact bij mij. En dan maar in seconde contact bij mij. De vangst sloeg goed, dus kun u in die tel. Contact bij mij. Contact bij mij. Wij ren together, gewoon in home, maar bleef de voeten door het stroom op deze mooie simmerjoen. Maar daar ha ik het meer wegkort, werd bij ik binnen op een vrant en daar had ik de wieren vol. Ik ken de hele nacht voor innen, maar daar wacht je op de zinnen. Haar warmte viele lid van een naaie simmerdag. Dus veromring bij het jacht, wat de liefde bij ons bracht. In die seconde contact maar daar. Ik geef maar in seconde contact maar daar. En dan maar in seconde contact maar daar. De vangst sloeg goed, dus kun u in die tel. Contact maar daar. Contact maar daar. De koetsjes in die wangen, die mooie zette handen. De krultjes in die hier en de warmte in die stem. De twinkeling in die negen, die maakt het mij verlegen. Het brengt mij naar een alle fleurig zin. Kan toch die 1 seconde contact bij mij. En dan maar 1 seconde contact bij mij. De vangst sloeg goed, dus kun u in die tel. Contact bij mij. Contact bij mij. Contact bij mij. En dan maar 1 seconde contact bij mij. De vangst sloeg goed, dus kun u in die tel. Contact bij mij. Contact bij mij. Contact bij mij. Contact bij mij. Op 76, die twee met contact zien plakken naar beneden. En daarvoor op zo'n 70 zei Agen van Griets en Griezen. Ja, Griets en Griezen, die zak je dit in je bot. Met dit noemen, 39 plakken. Maar Griets komt solo wel op nummer 34 binnen. Dat kijk alvast wel verklappen met het nummer Verzopen Protter. Dus dat letter in de midje. Ja, we zijn in de provincie. Het is drok. Ik ried van Akrum naar Leeuwarden en Oranier die ik zeg even naar links bij Jensum. En die antenne van u die zit er in Jensum in die mast. En Oranier, wie dat ik zei, hij is gewoon reed. En dat komt er door de sfeer, maar ik dat er een soort harken wordt naar de Friese Top 100. Ja, en dat jouwt een sfeerke, hè. En in de provincie is het drok. Roelof is onderwijs. Roelof Lauwersma, goeiemiddag. Hey Johan, goeiemiddag. Ja, het is voor jou een thuiswedstrijd West best, hè, op dit stuit. Ja, letterlijk en figuurlijk. Een wedstrijd die we hier spelen. En inderdaad, Fransje, daar ben ik. En ik ben even bij een toernooi, een voetbaltoernooi. Want ja, daar ben al die tradities maar altijd daar. En één daarvan is een toernooi hier in Fransje. Want ja, dan mag ik even weten. De heeft je bij de voetbalclub heeft 2 afdelingen. Het sneun en het snuis. En dat is altijd wel een beetje rivaliteit west. Maar er is één dag in het hier. En dan komt alles bij elkaar. En dan smieten ze alle spelers bij elkaar. En mensen die net voetballen, doorgemaakt. En dan hebben we een voetbaltoernooi. Nou, ik zal die even zien letten waar het gebeurt in de trein. Mensen die kennen dat vanzelfs wel. Zie, dit is de hal. Nou, we rennen gewoon maar even naar binnen. Nou, we kennen hier mannen die iets meer aantraind binnen als de rest. Dat zijn de jongens die het wel voetballen. En een paar die komen gewoon weer eens even van de bank hoor.
Ja, en het is leuk, de dames, maar de Wallykoeken staan ook klaar. Want ik heb even een plantje. Ik denk, we breken gewoon aan zijn 1 min in de wedstrijd. En het leuke hier van dit toernooi is dat ze altijd een hele leuke naam bedenken voor de teams. Klaas-Jan, kom eens even bij. Klaas-Jan Bielsma, hij is de man die het al hier organiseert. De 32e is dit, 32e keer. Hoe is het eigenlijk ontstaan? Nou, het is ontstaan door een groep vrienden die met elkaar voetballen. Dus die hebben ooit een keer gezegd, nou dan bedenken we eens een toernooi op. Zo op het eind van het jaar om het sportieve af te sluiten, zeg maar. Ja, maar 32 hierling, hoe oud was dat toen? Toen was ik 1. Ja, precies. Ja, dus dat is de latere generatie. Ik ben de latere generatie. Ik doe het nou voor het achtste jaar nou met 4 anderen. Hey, het leuke is de naam, hè? De naam van de teams. Er zijn al 6 teams, dat hebben we volgens mij wel eens meer west. Ja. Nou, wat vies nou de leukste? De fipronil eitjes of wat is die onderste, die Slobodan? Slobodan, Praljak, Sian Kalis. Maar ik vind zelf wel de Bye Bye Die Die Netap. Dat vind ik wel een van de mooiste namen. Ja, want wat is het idee erachter? Nou ja, we nemen op 1 avond zitten we bij elkaar en dan nemen we het jaar even door en dan pakken we het nieuws er even bij en zo ontstaan dan de teamnaam, zeg maar. Prachtig. Nou, een leuke sfeer. Daarboven in de kantine, misschien kun je het even zien laten. Daar zit vooral de mensen die het betocht hebben. Die doggen net meer mooi, want de oudjes doggen net meer mooi. Nou, ik moet zeggen, de oudjes die aan 32 jaar geleden op papier staan, dat doet de helft al niet meer van met. Nee, het is echt heel, het wordt minder. Oké. Hey, ken we eventjes, want we hebben natuurlijk die olieballen bij ons. Kunnen we die jongens even verblijden, maar ja, dat kent er wel. Ik zet de tijd even stil. Zet de tijd maar even op stop. Ja, nou, ze hebben nog 8 minuten. Het is een mooi moment om de dames even te verrassen. Jongens, we hebben aansnijden een oliebaltje. Even een kleine pauze. Dit is, ja, kom maar. Even, dit is natuurlijk het allerbelangrijkste. Steven, wist ook even een oliebaltje? Dit is wel lekker. Hoe gaat het? Ja, best Jan, dank je. Ja, dank je wel. Ja, nou, maar net even volle bak aan in de inspanning. Ja, nou, neem eens een hapje. Nee, maar ik bewaar hem even, jongens. Nee, maar kom op, even rustig. Nee, jawel, jong. Nee, oké. Nou, Steven neemt niet. Ja, daar zit Fokker. Die zit al on olieballen. Hoe voelt het, Fokker? 20e keer. Ja? 20e keer is die best? Denk ik wel ongeveer. En bist dan nou een van die jongens die altijd al helemaal vol uitgetraind is? Of is dit 1 keer in het jaar dat even die schoenen... Ik moet 1 keer in het jaar die schoenen opzoeken. Dus ik keer er. Ja. En hoe voelt hij nou, het baltje? Lekker, Omroep Friesland baltje. Ja, die komt er haast net uit. Nou, hey, succes. Nou, nog even naar de skites. Ja, een mond vol. Hey, ja, dit is wat meer de oudere garde. In de 32e keer. Hoe heet dat toernooi eigenlijk? Hoe heeft het eigenlijk genoemd? De 32e Golden Shower Plus eens in mijn bekje toernooi. Ja, ik denk, ik vraag het me net om een klaar. Waarom net? Hij was het net. Hij was het net te vertellen. Hey, maar wat is dit voor toernooi voor Fransje? Kun je het uitlezen? Ja, dat is gewoon een sport die onder elkaar en gewoon grappen paardjes daar, no? Ja, dat is het. Ja, gewoon onderling leuk voetballen. Oké, jongens, je hebt wel weer beginnen hoor. Gekkie erbij. Doe maar, zet het ding maar weer aan. Ja, je hebt wel weer los. Scheids, zeg me dat ze los kunnen. Ja. Maar dat is dus ooit begonnen met een paar vrienden die het voor de gek wilden toch? Ja, volgens mij wel, ja. Heb je zelf wel eens mooi in? Ja, altijd te spelen mooi in, no? En de keeper. En de laatste, het zie je 15 jaar scheidsrechter, no? Ja. En luisteren ze wat? Dat doet net, ja. Nee, dat doet net. Okay. Hey, dit gaat nog even terug, want dit is binnen de laatste per wedstrijd en dan naar de kantine. Ja, en dan gaat het, hoe lang gaat het dan terug? Even zitten, no? Even zitten? Ja. Ja, en feest. En feest dan, oh ja. Nou, goed uit het einde. Hey, hetzelfde. Dank je. Nou, hij moet er even opletten. Ja, dit is dus vanuit Fransje waar wij springen aan van in de auto geven uit Sjemerum. Maar ja, dit is toch wel even genieten. Van die man die het... nou, hier is weer zo'n oude matador uit het eerste. Die doet weer mooi. En ik weet hoe soepel die nog is. Ja, maar ze kunnen mooi lekker biertje drinken. En proost op en na hier. Maar dat baltje Heughoren, dat is... ja, hij kreupelt er wel wat door. Maar ik zit er Roelof hier door rijden hiervoor. Ja, ik denk jou omdat er aan zijn nek nog een perel Wallykoeken uitkomen, hè? Ik ken het best, ja. En het baltje Heughoren, de vraag is dan... als het wat gezelliger wordt, of het nou die voetbal is, die ze Heughoren, of het Wallykoekje, hè? Zo is het. Roelof is, Wallykoekje. Is van een beetje in de provincie en nou in Fransje op dit stuit. Mooi om ik even mij te krijgen hoe het gaat in de provincie. Maar ik gezellig hier op deze oude eerste met de Friese Top 100. We gaan terug op 74. Alron hier 80, dus 4 plakjes winst van de Hoenekop en Roeghouwer. Omroep Friesland. De Friese Top 100. Omroep Friesland. Nummer 74. Ik ben geen hartchirurg. Ik ben geen horlogemaker. Ik ben geen gynaecoloog.
Ik ben geen koekjebakker, maar ik ben een roehouwer, een roodouwer, een hutkoeter, een scheepsbouwer. Alles zo'n beetje scalien op het eig, want die mierenneugerij, dat geeft me vis te dreig. Smiet die waterpas, marine veert, ik ga een hekel om het ding, omdat het net avanceert. Ik zit net zo nauw, or Chinees, ik zit net op een kut hier en ik net op een streep, op een centimeter. Ostwaar, want ik ben een roehouwer, een roodouwer, een hutkoeter, een scheepsbouwer. Alles een beetje scalien op het eig, want die mierenneukerij, dat geeft me vis te dreig. Ja, die voorman van u, die had al die voller wat. Dan komt er met de hemel, je van dit en dat. Die neemt me idioot, en zou ze maar krak. Maar had ik me niet verstaan, ja, dan wie je dan hebben. Maar wat dan? Nee toch? Want ik ben een roehouwer, een roodouwer, een hutkoeter, een scheepsbouwer. Alles een beetje scalien op het eig, want die mierenneukerij, dat geeft me vis te dreig. Ik ben geen computernerd, ik ben geen ambtenaar, ik ben geen pennenlekker, of een titeltovenaar, of zo, maar ik ben een roehouwer, een roodouwer, een hutkoeter, een scheepsbouwer. Alles een beetje scalien op het eig, want die mierenneukerij, dat geeft me vis te dreig. Pak hem maar vast, de brander is gewillig, het is maar voor een oor, dus ik ben wat onverschillig. Geen sterveling, die daar rode wordt geschot. Ik kom er net te weien, dus ze kennen me wat. Ze kennen me al je hartstikke de deur voor. Want ik ben een roehouwer. De Hoedekap en Roeghouwer. Omroep Friesland, de Frieske Top 100. Op nummer 74 en dat rent Sjen Fjouweroer. Oh, wat hebben we prachtige dijs aan mij elkaar. En de reacties die ik binnenkomen, prachtig. Hoe in tussen de olieballen en appelflappen bakken trog, witjes kreun, een mailtje aan de omroep tijdens de Top 100. Ja, hier en al bij Artis Dij of Sylvester zoals Jirs is. Hè. Ik het hier wel... Wij kwam hem bedanken voor het olieballenmol. Want olieballen binnen hier in Duitsland net. Dat kennen we je net. Al toch eens best om hier in de buurt een olieballenbaklucht deel te zetten. Maar het slag het net echt. We wensen je familie, vrienden, bekenden en Jim beide op. En een goede rutsch. En een mooi en zoen naar hier. Jim Derek groeten uit Koestet van Kees, Richtje, Albert, Jan en Hinke. Dan je gefeliciteerd Imke Johan met jullie verloving vandaag. Dat ben nog eens berichten. Dat zei het Fado. En een goed en gezoen 2018 zit hier. Namens de bikkels van de olieballen inpakploeg. VV SWC Boze. Oh, dat is Snitswiet Zwart. Boze Snits. Ja, voetbalclub Snitswiet Zwart in Snits. Nou, leuk, goed, mooi, aardig. Ja, hoe gaat het dan, hè? Ik zit even naar Jansje. Hoe soort stemmen wie er binnenkwam, Jansje? Wie dat oer de 30.000, hè? Meestal, ja, die stem die binnenkwam binnen. En dat beschut dus dat... Dat is ook mij bepaald hast. Ja, hoe dat gang is. Hoe heug die platen in die top 100 staan. Net oors. Ja, en dat beschut dan voor Anneke Dauma wat minder mooi nice. Want ze gaat zo'n plakken onderuit. Aaron hier weer dat stiers op zo'n 60. En de woonark die vinden we dit hier op nummer 74. Omroep Friesland. Ont middernacht. De Frieske top 100. Nummer 74. Elke en Etje, dat waren twee mensen. Heel doodgewoon, net als de rest. Ze wilden graag trouwen, maar ze hadden geen woning. En daaraan had Etje geweldig de pest. Maar op een dag, toen zou het maar wezen. Ze kochten een arkje, het was wel niet groot. Maar ach, wat geeft het, ze waren gelukkig. En al leidde die ark bij ons in de sloot. En we hebben een bosje. En het leidt aan de singel. We hebben een arkje. Het is ons ideaal. En kom je nog eens bij ons aan de singel. Kom dan in ons bosje. Gerust allemaal. Maar op een keer zei plotseling Etje:
Kijk nou eens Elke, hoe dat nou weer komt. Ik zit hier potdorie met de voeten in water. Er zit een gat als een vuist in de romp. Het water dat steeg snel in de meubels die dreven. De kaas op verdrinken die was toen heel groot. Want geen van beiden konden ze zwemmen. Ze dreven de deur uit op een tafelspoort. En we hebben een woonskip. En het leidt aan een singel. We hebben een oudje. Het is ons ideaal. En komen je nog rust bij ons aan de singel. Kom dan in ons woonskip. Gerust allemaal. Ze trokken die schuit toen vlug naar de helling. Daar stopten ze heel vakkundig het lik. En Etje ging toen de meubels weer poetsen. Het plus van de clubjes zag blauw van de drek. Ze leidden niet lang bij ons aan de singel. Toen kwam er een pliesje, zo één met een pet. Hij zei, Jim en Mutte hier verdwezen mensen. Jim hebben de stad met je woonskip besmet. En we hebben een woonskip. En het leidt aan de singel. We hebben een oudje. Het is ons ideaal. En komen je nog rust bij ons aan de singel. Kom dan in ons woonskip. Gerust allemaal. Ze hebben die schuit naar de Potmar getrokken. We protesteren, maar het gaf ons geen bied. Want wees waarom, het is Jan met de pet maar. Die moeten ze hebben en de groten juist niet. En we hebben een woonskip. En het leidt aan de singel. We hebben een oudje. Het is ons ideaal. En komen je nog rust bij ons aan de singel. Kom daar in ons woonskip. Gerust allemaal. En we hebben een woonskip. En het leidt aan de singel. Ameloon, jouw beste voornemen voor 2018. Vakantiepark Klein Vaarwater wees het al haar gasten een schitterend, inspirerend en dwarsem najaar. Scootmobiel Friesland wenst het jou een zoen en mobiel 2018. In onze showroom in Sint-Nick vinden jou een rom assortiment van luxe en comfortabele scootmobiel. Goeie voornemens voor dat najaar? Verhoring van bank misschien? Stap oor naar Regiobank in 2018. Open je rekening bij een regiobank bij jou in de buurt. Wierda en Partners Vermogensbeheer in Assen bedankt al haar klanten voor het vertrouwen het afgelopen jaar. En wenst iedereen een gezond en gelukkig 2018. Voor bedrijfscommunicatie, datanetwerken, wifi en camerasystemen stenen wij van Faber Telecom en Data en in het najaar bij graag van jou klaar. Een noffelijk en zo'n 2018 te wensen. Binnen jou de Wally Koek en Ekkelset. Dan niet hier, maar wel lekker onder Molkbader koeken. Alle meewerkers van Molkbader koeken willen jou een prachtig, gelukkig, maar vooral zo'n hier te wensen. Molkbader koeken, elke dag een feest. Woonzorg Nederland wees het haar hierders in 2018 een soort wenplezier. Mijn Woonzorg Nederland, noffelijk wij in Friesland. Drukkerij van der Eems. Belutsen, Viewer, Nieuwsgierig en Drive. Ek in 2018 stier wij graag weer voor jou klaar. Ik leef Joert en dat eigenlijk steeds meer. Joert is mooi. Zo, dat komt steeds meer in beeld. Aan het einde van de meditatie kom je met de handen op deze wijze voor de jast en boeken we voor roer. Wat zaast je heeft?
Ja. Nou viel ze me niet neer. Ja, ja. En dat er ook bij de foto naar ging op. Ik wil Het zie niet te jongen. Ja? Ja. Als je een camera in huis weet dat je nooit komen. En het tocht en het is rammelig, kun je beter de camera uitbreken. Maar dat betekent dus nog net accepteren dus hoe hij, wat vooral hij in je leven hier. Nee. En dat is daarom dit forceren moest. Ja. En dan word ik scroller. Ja? Ja, nou, dan zei ze, wat best worden? Ja. Nou, ik wil dan scroller worden. Van wat? Boeken. Fictie denk ik, nee. Scootmobiel Friesland wenscht jou een zoen en mobiel 2018. In onze showroom in Sydney vinden jou een rom assortiment van luxe en comfortabele scootmobiel. 24 uur dijs op omroepfriesland.nl, de Omroep-app en 92.2 FM. Omroep Friesland. Oorstemt op dij. Dit is Jeroen Tjepkema met het NOS Journaal. De regering van Iran waarschuwt dat de protesten in het land de kop in worden gedrukt. Volgens de commandant van de revolutionaire garde, de elite-eenheid van het leger, zullen de betogers te maken krijgen met de ijzeren vuist van de staat als de protesten voortduren. De autoriteiten hebben intussen sociale media als Instagram, Twitter en Telegram geblokkeerd om de communicatie tussen de demonstranten te verstoren. In veel steden in Iran wordt al dagenlang gedemonstreerd. Wat begon als een protest tegen de werkloosheid en slechte levensomstandigheden, groeide al snel uit tot een protest tegen de regering en de geestelijke leiders. De betogingen zijn de omvangrijkste in Iran sinds 2009. Een man die vrijdag zwaar gewond raakte bij een schietpartij in Rotterdam is overleden aan zijn verwondingen. De politie denkt dat het gaat om een liquidatie. Getuigen hadden schoten gehoord en daarna een donkergetinte man zien wegrennen. De politie weet nog niet wie het slachtoffer is en wat de toedracht is van de schietpartij. Rond 2 uur is in het Australische Sydney 2018 ingeluid met een groot vuurwerkspektakel. Er zijn naar schatting 1 miljoen mensen op de been. Een aantal eilanden in de Grote Oceaan en Nieuw-Zeeland gingen Australië voor. In België zijn vuurwerkshows in Oostende en Brugge afgelast. Vanwege de harde wind en hoog water is het niet veilig om het vuurwerk te laten doorgaan, zegt de politie. Schaatser Kai Verbij mag van de KNSB op de winterspelen ook op de 1000 meter uitkomen. Hij had zich geplaatst voor de 500 meter, maar raakte voor de 1000 meter geblesseerd aan zijn lies. De wereldkampioensprint krijgt toch het 3e startbewijs omdat hij volgens de schaatsbond de afgelopen jaren toonaangevend is geweest op deze afstand. Thomas Krol, die 3e werd in Heerenveen, moet nu thuis blijven. In totaal verschijnen in Pyeongchang 10 vrouwen en 10 mannen uit Nederland aan de start. Het weer, het blijft grijs en regenachtig bij ongeveer 12 graden. Rond de jaarwisseling trekken enkele buien over, mogelijk met hagel en onweer. En het wordt dan een graad of 7. Dit was het NOS Journaal. 12 minuten over jou, Omroep Friesland. De Frieske Top 100, onder mij middernacht. Op deze oud-ISD, dadelijk met Piet Paulus, maar hij presenteert mij. Ja, en als het gewoon nieuwsgierig bent, hokker liedje, hij altijd een goed zin krijgt, dan mag de radio of televisie lekker aanhouden. Goeie voornemens voor dat nieuwe jaar? Verhoring van bank misschien? Stap oor naar Regiobank in 2018. Open je rekening bij een regiobank bij jou in de buurt. Drukkerij van der Eems. Belutsen, Vuur, nieuwsgierig en Drive. Ook in 2018 stieren wij graag weer voor jouw kleer. Binnen jou de Wally Koek en Ekkelzijt. Dan niet naar hier, maar wel lekker onder Molkbader koeken. Alle meewerkers van Molkbader Koeken willen jou een prachtig, gelukkig, maar vooral zoen naar hier te wensen. Molkbader Koeken, elke dag een feest. Vermaak je nu nog beter bij Van Tilburg. Met hoge kortingen is de sale officieel begonnen. Kom naar onze winkel in Nistelrode of shop op vantilburgonline.nl.
Hi, ik ben Bart en ik ben geen BN'er, maar een TN'er. Een typische Nederlander. En dus ben ik, net als heel veel typische Nederlanders, dol op extra's. Zoals bij de supermarkt? Ja. Musicalmunten, hangende tuintjes, pizzapunten. Precies, stem van SNS. Krijg je bij ons ook? Wat, pizzapunten? Nee, rente op je betaalrekening tot €5.000, een aankoopverzekering, tweede pas zonder extra kosten. Kijk, dat is een bank die het snapt. Bekijk alle extra's en de voorwaarden van SNS betalen op snsbank.nl. Heel normaal, SNS. Denk je aan een Renault Clio hatchback? Maak er dan maar een Clio Estate van. Tijdens Salon de Promotion maakt Renault groter denken mogelijk. Want tot en met 7 januari profiteer je van de beslisbonus tot wel €3.000 op alle modellen. Bekijk jouw beslisbonus op Renault.nl. Liever rijden voor een vast bedrag per maand? Profiteer nu van een extra scherp Renault Private Lease tarief vanaf €169 per maand op basis van 60 maanden en 10.000 kilometer per jaar. Bekijk alle actievoorwaarden op Renault.nl. Het zijn mooie wensweken bij Electroworld met speciale oud- en nieuwaanbiedingen. De 55-inch Samsung Ultra HD Smart TV nu met €300 korting. U betaalt slechts €899. Kom langs bij uw Electroworld winkel of ga naar electroworld.nl. Graag gedaan. Electroworld. Heb je al een Renault? Doe dan nu de wintercheck voor slechts €14,95. Of gratis voor My Renault Plus leden. Kijk voor de actievoorwaarden op Renault.nl. Voor bedrijfscommunicatie, datanetwerken, wifi en camerasystemen staan wij van Faber Telecom en Data ek in het nije jaar bij graag van jou kleer. Een noffelijk en zo'n 2018 te wensen. Woonzorg Nederland wees het haar hierders in 2018 een soort wenplezier. Mijn Woonzorg Nederland, noffelijk wij in Friesland. Wierda en Partners Vermogensbeheer in Assen bedankt al haar klanten voor het vertrouwen het afgelopen jaar. En wenst iedereen een gezond en gelukkig 2018. De Frieske Top 100. Ont middernacht. De 100 grootste Frieske hits. De Frieske Top 100. Johan Terpstra. Nummer 73. Goddomme, wat is dit, jong? Wat is dit fucking griem? Oh, shit. Ja, dit had ik niet meer. Dit had Jon niet. Wat is dit, Jon? Ja, Jon die is er niet. Jon is ziek. Ja, Jon is ziek. Ja. Ziek, man. Die is er een rotere dwarfjes, jongen. Die had er een soortje van. Du bist een bruinburger, jongen. Kom kroeper bij de baas. Du bist een bruinburger, jongen. En dan kroegst hem in een haat. Lees als een wachter en een nice die maat. Du bist een bruinburger, boeken. En ik hoor die in een gat. Eerst het aan het werk, wat de baas er ook komt. En als er die wat vregen, dan kroegst hem in een kont. En als er wat pot is, dan komt die poeder met check. En de zuster werd een dongje met je buikje in de bek. Du bist een bruinburger, jongen. Kom kroeper bij de baas, du bist een bruinburger, jongen. En dan kroegst hem in een haat. Lees als een wachter en een nice die maat. Du bist een bruinburger, boeken. En ik hoor die in een gat. Als er een fout maken is, dan is gauw naar kantoor. Maar als de die misgeet, lijkt dat altijd onnoord. Als de wereld verzetten, op de die maar je leeuwen. Want de bestekens doen die eigen namen aan en die schreeuwen. Dat best een bruinburger, jongen. Kom kroeper bij de baas, du bist een bruinburger, jongen. En dan kroegst hem in een haat. Lees al een wachter en een nice die maat. Du bist een bruinburger, boeken. En ik hoor die in de gat. Ja, Jon is roeg, hè. Hij is een roege stoel. Ik zei zelf, jongen, dat kan ze net, maar hij wil jongen, dat kan hem niet schillen, hoor, dat kan hem niet schillen. Hoe is dit weer mij de baas te praten? En dan krijg ik het bovenriem, me gaat. Is er nog weer opdraaien voor die eigen griem? Je zou een migrus komen bij mij net op hier, de beste bruinburger, jongen. En kom kroeper bij de baas, de beste bruinburger, jongen. En dan kroegst hem in een haat. Lees als een wachter en de nice die maat.
du bist een Brunburger Boker. En ik hoor die in de garten. Ja, Jaantje zei het al best wel fan van de Hoedenkop. Friesland, de Frieske Top 100. Nou Jaantje, ik mag wel bekennen, ik kom niet te woorden. En die teksten die vind ik wel prachtig. Ja. Hier wat meer aan de horen, maar... ze bij de wijze. De Frieske Top 100, de Brunburger op nummer 73. Aaron hier, wie het nog nummer 41. De Frieske Top 100, hoort erbij. Ja... tolvoeren vannacht, hè. Als hem er lekker bij jongens in televisie of de radio. Er komen soorten berichten komen. Ik ben hier. Dennis die appt, we wensen je ook een mooi hier. We beginnen swingend het naaien hierin. Nou, mooi, prachtig. Vreugde op nij de Lindenhoeve in 2000. Op nij de Lindahoeve in 2018. We maken er een mooie jong van, zei Sonja. En uw stoere, grappige en leven heidezoon het werk. Tot volgend jaar. Wij zijn er een machtig mooi 2018 van. Tuut van de Koninkjes. Nienke en Marit wens je tante Trien een fijn en een gelukkig 2018. Volle lok en zijn in het hier. En lid het net rijden. Nou Piet, dat komt dan even goed uit. Ja, dat komt goed uit, lid het net rijden. Piet Paulusma, goeiemiddag. Ja, goeiemiddag, Johan. Ja, we hier van de week al even hoor. Mooi, dat is de best. Ja, ik vind het altijd een heel sfeervol, heel leuk. Het is echt al wat hier. Ja, het gevoel even. Hè? Ja. Nou, als je Rjocht van Dijsjus, er zit een hele mooie pan. Hij mij helemaal op, hè? Ja, dat weet ik. Nou, dat zal net slagje. Nee, deze wil ik ook niet. Ik ging lang niet op. Ja, het grote beeld, ja. Ja, Piet, mooi, dat is de best. Laten we even eerst het waar. De bloos een urenlang lekker even mij presenteren. Met vroeger ik deze ook west. We had oer. Meestal komen alles van uit te weten dit oeren. Maar ja, het waar voor al. Nee, laten we dat even erbij pakken. Ja, het waar van nou en joen is het betien Rijn. Zit ik een droege perioden bij. Vannacht of letterjoen en vannacht buien. Ook ons op Tonger. Minsteden in krijgt 6 of zo'n meer de provincie. En in krijgt 8 in het kustenwaardgebied. En dat betekent dus een waarschuwing voor de uitsteking van vuurwerk. De temperatuur vannacht 6 graden. En dat is best wel een hege temperatuur. Dat is een hege temperatuur, hè? Dat is een Gaat wat jij er was zo warm hoor, op Arties dij? Nou nee, van de midden stier jou het op een gegeven moment op 11,2 graden. Dat weer het record van 2006. Maar ik denk dat we daar wel doen hingegaan binnen. Dus neem het maar gewoon een record warme Arties dij. Goed, daar gaan we het op. Piet Paulusma te gast bij de Frieske Top 100. We zeggen even naar de lijst, Piet. Ja, die doe best de zinnen hè, van Geeft hem. Ja. Dus zijn wij al. Ja, dat is een oud plaatje, hè? Ja, dat is die volgens mij van Job. Ja. Die had er toen, die zie je in de bus, die is er uitgegaan op een gegeven moment. Want dat weet ik nog, omdat we de zelf opname maken in het kader van SBS, want die stond het uit. En toen kwam hij op een gegeven moment met deze hit aan. En dat sloeg helemaal in. Ja, en wat zei die Job ik altijd weer? Knallen. Ja, net knallen. Mij, toch? Ja, knallen weer, hè? Ja. We pakken hem erbij op nummer 72. De Frieske Top 100. Nummer 72. Soms in mijn dromen, dan wist het niet meer. Dan ben ik alleen en teer. Zal iets en onwis en bang. Bang van de toekomst, maar nee van heel lang. Want die dromen verwaaien als reek in de wind. Als ik denk aan die dagen van huis begin. Dan vol ik mijn glas en drink ik op dij. Dan vol ik mijn longen en zong ik voor dij. Doop is de zinnen, doop is de zee. Doop is de liefde, in mij, niet mij. Doop is de zinnen, doop is de zee. Doop is de liefde, kom meidje die vrij. Dan gaan wij together naar Vierlonen en eiland maar rondom. Goudgele stronen, we je van liefde, de zinnen en de zee. Dus blijf daar niet zitten, kom meidje die vrij, want die dromen verwaaien als reek in de wind. Als ik denk aan die dagen van huis begin, dan vul ik mijn glas en drink ik op dij. Dan vul ik mijn longen en zong ik voor dij. Doop is de zinnen, doop is de zee. Doop is de liefde, in mij, niet mij. Doop is de zinnen, doop is de zee. Doop is de liefde, kom meidje die vrij. Van de tijd zal u's leren, wat wij nog net weten.
De tijd zal dus leren verdriet te verjitten. Dus zocht naar de wolken en druw mij haar mij. Laat je naar het leven en geen maar met mij. Want die dromen verwaaien als reek in de wind. Als ik denk aan die dagen van ons begin. Dan vul ik mijn glas en drink ik op dij. Dan vul ik mijn longen en zong ik wat dij. Doop is de zinnen, doop is de zee. Doop is de liefde, geef mij met mij. Doop is de zinnen, doop is de zee. Doop is de liefde, kom uit je die vrij. Doop is de zinnen, doop is de zee. Doop is de liefde, geef mij met mij. Doop is de zinnen, doop is de zee. Doop is de liefde, kom uit je die vrij. Knallen! Omroep Friesland. De Frieske Top 100. Ja, Piet, dat zit niet als een deel van het plaatje. Jij bent de zon. Ja, prachtig. Leuk plaatje. En ik word nieuwsgierig wat er aan promotie van zo'n plaatje die is. Want artiesten kennen zelf ook mij aan de slag met hun fans. Hè? Als de oproep, zeg maar, op Facebook. En Sander had dat niet van Geeft. Goedemiddag, Sander. Hey, dag Johan. Ja, doe haast dat niet in, hè, op Facebook. Ik had wel in de gaten hulden. Ja, klopt. Wij worden sowieso wat... dit nummer leende zich misschien niet helemaal voor de radio. Dus we hadden zoiets van, dan is sociale media misschien nog een medium om te gebruiken om ons plaatje, zeg maar, even te promoten. Dus vandaar dat we dat aan hebben. Ja, maar dat is echt slagen, jongen. Ja, dat is mij nog nooit lukt, Sander. Ja, het is helemaal geweldig. Ik denk dat een hele grote groep mensen die in Friesland wonen ons vooral kennen van dorpsfeesten en matinees en dat we een Nederlandstalige band binnen. Dus ja, niet echt als grappen, maar we hebben natuurlijk ook wel een aantal Friese liedjes uitgebracht. Maar wij speelden altijd Jij bent de zon op merkers en dorpsfeesten. En we merkten gewoon dat liedje gewoon heel erg aansloeg. Dus we hadden zoiets van, misschien is het wel leuk om dat in het Fries te vertalen. Hadden we Anne Dijkstra uit Akkerum hebben vragen om dat liedje te vertalen. En hebben we dat samen met Dennis Franke van Dennis Franke en de Golfbrekers hebben dat liedje opgenomen. Ja, dat is het goed, hè? Want die Dennis Franke, die heb ik wel op televisie bij Omroep Friesland. Dat is de manager van Rinders, hè, Drachten. Ja, klopt. Daar zit het bedrijf op goed. Ja, nee, we zijn er ongelooflijk trots op. En goed, we hebben alleen maar de sociale media gebruikt om ons liedje wat te promoten. En dat is hartstikke goed lukt. Dus we zijn hartstikke blij dat we dan op nummer 72 binnenkomen in de Frieske Top 100. Nou, van net een lokwenske. Als het weer omzet naar 2000 Sandje, Sander. Wat wie het een hier voor die? Wat die het hier? Nou, ik heb natuurlijk heel veel dingen metmaakt met betrekking tot mijn zoektocht bijvoorbeeld. Ik heb met Esmee, ben ik op Nederland 1 geweest. Bij Jij en ik hebben professionele coaching gehad en mochten we liedjes zingen. Heel veel momenten. Ik heb dit jaar ook besloten om te stoppen met werken. Dus ik ben eigenlijk alleen maar muzikant in de brede zin van het woord. En dat gaat op dit moment prima. En ik ben heel erg gelukkig met wat ik doe. Ja, want die ziektocht, hier zit even hoe, dat is wel een dreig verhaal. Hè? Want je bent echt op ziek naar die biologische ouders, hè? Ja, klopt. Dat is gewoon een onderdeel van mijn leven. En weet je, ik heb heel veel... hoe zeg je dat? Ik ben ook in Indonesië geweest nog, in oktober. En ik heb natuurlijk nog die tekeningen laten maken door Doetie de Vries, Doetie Kleinstra, sorry. Met die afbeelding, zeg maar, ben ik nog een beetje mee bezig. Maar ik besef aan de andere kant ook wel dat het heel moeilijk is. En dat ik mijn tijd en energie ook kan verdelen aan andere dingen. Mijn gezin bijvoorbeeld is ook een heel belangrijk onderdeel van mijn leven. Ja, en muziek maken natuurlijk in de breedste zin van het woord. Nou, en mooi jongen. Stop mijn werkje en volledig voor de muziek. Dat verdient het respect. Ik denk, we moeten toch even bellen van het lokwezen bij die 22e positie in de Frieske Top 100. De beste zinnen van Geeft hem. Ja, dankjewel. En ik wens natuurlijk iedereen een gelukkig en een gezond nieuwjaar toe. Sander Tiegertank, nog voor kadij. Oké, graag dien. Hoi hoi. Ja, Piet, en dan wat aan hoe muziek gaat Piet Paulusma hier in de studio. Waar krijg je een goed zin van? Dat kan alles wezen. Ik ben opgegroeid in top 40 gewerkt, dus dat is popmuziek, dat is art, dat is het kan alles wezen.
En Marcia zit dan bij me en dan hebben we zo'n hele nieuwe nummers. Die is echt van de hele nieuwe muziek. En dan denk ik, ja, daar zit ik nog best leuke nummers bij. Dus dan beginnen we er maar aan. Ze mooi. Nee, het kind van alles wezen. Ja, en als dan een Friestalige muziek juist? Ja, Friestalig. Nou ja, ik ben nou natuurlijk al die bands van mij. Vergeef het, maar Hesbe Hoenekop, dat soort bands. En ik de artiesten die er al een tijd binnen, maar gewoon ik mag de tijd maken. Dus wat dat betreft is Friese muziek zo'n top 100 komt van alles in. Sommige ken ik net niet eens, maar ik vind het wel heel mooi. Nou, hier krijg ik even op Pieter Wilkes, hè? Dat is de Leeuwen en Blues, ja. Ja. Dat is gewoon zelfspot, dat vind ik fantastisch. Ja. En dan get ik maar z'n tijd mooi, maar de muziek. Ja, dan get ik maar tijd mooi, vind ik, ja. Mooi. We krijgen maar nog. Maar eerst maar Gurbe Douwstra, liet je hem geen vriezen. Nummer 71. Hij vriezen spotten, ijs amper uit de boom. We zijn bekend als het volk van tuiken om. Us ja is ja, us nee is nee. En als ze vregen, hoest mij deed. Dan koert wel minder, en dat is al beter als gewoon. Een Fries al innig, rek het neer van oestjoen. Hek al brandt er in hem nog zo'n hillig vuur. Maar ben wie meer als mij u strijden, ben wie net meer stil te krijgen. Leidt de massa hysterie voort op de loer. Let je hem gaan, vriezen, let je hem gaan. Lo net zitten, stieve vriezen, je maat steen. Je maat erop raas en bolten krijgt als beem met alte, let je hem gaan. Vriezen, let je hem gaan. Tijd wakker je nachtroost, vol de Hollander ervoor. Hier op de onthutste tocht der tochten, die gaat door. Maar wie vriezen bitter beter, is is samarek bij wetter. En dus horen wie de kiezen nobbelkoor. Maar jere wie en kroes dan sissen, het gaat on. Verliezen al die nochtere vriezen haar verstand. Mij op de kop, een Unox petje en wie elke vers een sletje stint de kampioenen van het onverstand. Let je hem gaan, vriezen, let je hem gaan. Blauw net zitten, stieve vriezen, je maat steen. Je maat erop raas en bolten krijgt als beem net alte, let je hem gaan. Vriezen, let je hem gaan. En bloot het winters, alle nachten boven nul. Dan gaan hij tjal op Jereveen met het hele spul. Nee, Tony, iets, een rapperentje. Wat de kontje had dat ventje. Jeroen Gauw, nee, dit is echt geen flauwekul. En al is uw spagen 75 hier. De holle reet wie blauw, hier farb het zelfs het hier. En get de weef, dan hoor de banken, ken uw spagen haast wel janken. Maar hier weeft mij al door het zeer, ja, sterrend weer. Let je hem gaan, vriezen, let je hem gaan. Blauw net zitten, stieve vriezen, je maat steen. Je maat erop raas en bolten krijgt als been net alte, let je hem gaan. Vriezen, let je hem gaan. En in dat stadion dat naar avond is verneerd. Ja, elke voetbalgek daar zoekt zijn dak te gaan. Maak je amper meeskens jongen, schoen wel les had van de longen. Ben dit nou werkelijk wel de fans van Jereveen? Eerst dat het goed gaat, viel te Fries hem dan verboen. Klinkt in de Kuip, het Frieske volkslied zelfs in de roem. En dan stap je speler, wat we roepen. Wie zong het rock, dan maar van foppen. Wie horen vol, al we nooit eens kampioen. Let je hem gaan, vriezen, let je hem gaan. Blauw net zitten, stieve vriezen, je maat steen. Je maat erop raas en bolten krijgt als beem net alte, let je hem gaan. Vriezen, let je hem gaan.
Let je hem gaan, vriezen, vriezen, let je hem gaan. Blijf net zitten, steven, vriezen, je moet steen. Je maakt erop raas en bal, krijgt als beem net al te, let je hem gaan, vriezen, vriezen, let je hem gaan. Let je hem gaan, vriezen, vriezen, let je hem gaan. Let je hem gaan, vriezen, vriezen, let je hem gaan. Die foto of bericht, ik ben de Frieske Top 100 op radio, televisie, internet. Zorg je dat de app van Omroep Friesland op die telefoon hast. Hij is vergees voor Android of iPhone. Start de app Klik op appke en stuur die foto of bericht. En voor als het wist, bist op radio. En tv. Noem een Sante. De lente wie prachtig, het Sintje skiende strak. Ik zoek een blokje om net te let, we hebben om op het fietske mijn gemak. Maar wie eerst hem maar, rek ik in de war, wat komst die op wijn. Ik zei het paard, binkjuster, het butteltjes, en ze zei, kom door maar mij. Ja de mem, ja de mem, ja de mem, de mem van Doutzen. En ze zei, kom door maar mij. De mem van Doutzen. Ja de mem, ja de mem, ja de mem, de mem van Doutzen. Is zij, kom nou maar mij. De mem van Doutzen. Haha, doellozen, back on the track again. Zij boeken manche lieds. Kom door maar eens mij, ik had er appels geer en misschien bol meer. De dij, die is nog lang net wijs. Ze pakte mij toen beet, dat kon me eerst en heet. Die trots hier dicht te krijgen uit de tiert. Toen in 84 bloeide er wat prachtig in eerste markt. Een bellenstriert, ja de mem, ja de mem, ja de mem, de mem van Doutzen. En ze zei, kom door maar mij. De mem van Doutzen. Ja de mem, ja de mem, ja de mem, de mem van Doutzen. Is zij, kom nou maar mij. De mem van Doutzen. Oh yeah, come on, we gonna do it once again. Here we go. Doellozen, van binnen nou. De doeleersen op nummer 20 en de mem van Doutzen. Omroep Friesland. De Frieske Top 100. Wat begon bij een grap is uitgegroeid, want een populair partyduo in Friesland beter bekend als deze doeleersen. Twee Frieske DJ's, DJ Siep en DJ Ronald, die het in gearworking met bekende Frieske artiesten tracks produceren. Ze willen onder oren de mem van Doutzen, die kreeg Jerris van Stravelte, Stitlezer van Briekenbeck. En de invloeden die waarom te binnen, die komen uit de Party Animals, DJ Paul L, Stark, Charlie Lono's. Fantastisch uitvoering. Fantastisch uitvoering. Het is prachtig, hè? Als dan een feest in het Chest dan je dat los, hè? Ja. Kan ik dat vertellen? Ja, dat denk ik. We moeten eens even schakelen, want Roelof, onze verslagjouwer, die is op dit stuit in het café Het Wapen van Baradiel. Had lang het Slettenwest. Klopt het dat een beetje, Roelof? Ja, dat klopt zeker, Johan. En de moest weten dat dit nou correct goed werd. Voor het eerst hier is. Het is stampvol. Maar ik wil even die oude gevels inletten van het mooie het Wapen van Barradeel op zit. Een prachtig mooi statisch, mooi pand eigenlijk. Anders kan ik het hem scrollen in Sumerum. En het is een plak waar het net altijd nemen goed ging qua horeca. Want dan kwam er weer in en dan ging er weer in uit. En nou
Ja, de mensen hebben vertrouwen in dat dit echt iepen blijft. Dus we gaan eventjes via de achterkant even het gebouw in, want het is stamp en de stamp vol. En dat laten we aan wel even zien, maar... Ja, het mooie is... nog maar weer, zal hem trokken uit die kennen. Piet Paulusma hier zitten en die had er ook wel kunde, hè? Piet, doe Ja. Ja, ze komen van je BM, heb ik begrepen. En Kees, mijn zoon is Rick. En daar is het familie van. Ja, want... Ja, nou ja, en dat is zelf ook een horecaman, hè? Dus Piet, dat moet wel goed komen, succes. Ja, het moet goed komen. En als Kees het zien komt, dat is mijn zoon, dan de groeten hebben. En ik ken Marjolein niet. Ik maar even ingrijpen. Oké. Hey, maar ik ga eventjes verder met het interview, want we gaan eerst wel even naar Marjolein. We gaan eerst even naar de mensen die heel blij zijn hier in Tjemerum. Dat zijn vanzelfs de mensen die in het warp zijn. Maar ook je zei dus van, ja, we zitten bij toneelclub. En wat is het eigenlijk heel mooi dat dit nou weer iepen is, Joet, hè? Waarom is dat? Nou, wij als toneelploeg moesten elke keer ergens anders in te repeteren. En elke keer weer het van, nou, we kunnen het horen, of in het café, of in de klank, of ergens anders. Nou is het café weer hier en we hebben zo'n plakje weer. We kunnen repeteren bij de uitvoering hier straks in februari. Dus we zijn hartstikke blij. En wat vinden de horenmensen nu te dwarp die niet met toneel te maken hebben? Die je eigenlijk gewoon drinken maken, zodat zij toch een bestaan opbouwen kunnen? Nou, ik denk Rolf dat daarnaast even in het café zelf schermast. Dat doen we zeker? Ja, het is geweldig, want het is stampvol. En ik denk dat iedereen het wel leuk vindt dat er weer een spirit in het Tjemerum komt. En ik denk dat we dat wat nodig hebben weer. Ja, want zeker had je hier wel eens door het warp in rijden. Dus je is een heel stuk watjes te Cape staan. Ja, klopt. De reputatie is ook net altijd zo goed geweest. Nee. Zult dit dan het verschil maken, denk je? Nou, dat hopen we. En we hopen dat we een heel mooi 2008 van mooi kennen. Mooi café in Tjemerum. Nou, prachtig. Nou, we gaan naar binnen. Ja, oh, hier is de mem. Nou, die drinkt jou even een drankje. We gaan even naar de kroeg daar. Alle keer is mooi. Zit door de keuken. Dat vindt alle altijd wel lekker in Halle. Nou, dan gaan we even zien of we Marjolein treffen. Ja, Marjolein. Hey. Nou, vierde komen we ook net. Want het is moordrok. Waar is Kees? Kees Paulusma, waar is die? Ah, Kees. Zit in huid? Kom eens, Kees. Kom eens even, want in huid zit ik in de studio. Wat was er even wat zin zeggen? Nou, hoi, ik ben hier en dat is daar. Nou, is dat het? Nee, ik zit van de Joen. Ik zit niet van de Joen huid. Geef me weer een best op het werk. Roentje van in huid, zei hij. Nou, nee, toch net. Nee, grapje. Hé Marjolein, dat is de eigenaar hier van Baradeel. Het café. Gewoon het café wat je maakt. Ja, hoe is het erbij gaan? Nou, eigenlijk is het begonnen bij mijn ouders. Die kwamen hier 2 jaar geleden met het drinksteken. Waren ze hier langs geweest en die hadden wat gedronken. En ik ging afgelopen jaar een rondje fietsen met elektrische fiets. We hadden wat eten, wat drinken. Helaas, café dicht. En zo stond er een bordje te koop op. En zo is het balletje gaan rollen. En nu is het van ons. Hoe leuk. Maar dat is 28 hier. Dat is, en het is net, ja, het is nou heel druk, maar is het op een willekeurige Troddewiekse dag? Als je creatief bent tegenwoordig, dan kom je heel eind, toch? Dus, en met deze gezellige mensen gaat het zeker lukken. Oké, maar dat is best net een Tjemerum, hè? Ik ben geen Tjemerum, ik ben een Harlingen. Ja. Oké, nou daar ken je direct wat van in de kroeg. Hey, succes. Wij gaan even in de kroeg in. Kist nou, zeggen we hier wat ze ervan vinden. Ja. Die gezellig. Ja, goeie. Hey, mag ik dat wat vragen? Ja, zeker. Wat vind je ervan dat de kroeg er hier is? Nou, geweldig. Nou, je hebt het dorp. Nou, het is het hart van het dorp wel een beetje. Als je even je snuurt, maar uit mooi even een ploegje, gezellig eventjes. En dan is het café dicht. En dan ben alle sociale contacten met alle hier voort. En dat is eigenlijk wel een beetje jammer. En we zijn al hier denk ik wel een beetje blij dat dorp nou dat café weer hier is. Maar best, want er zijn wel meerdere Westjeren. En dan wordt het maar een IK samen weer 80 jaar. Dan krijg ik ook al in. Het zal wel aan het eind van het hier wel voorbij wezen. Hoe zit het er niet? Ja, de mensen niet met het mooitje. Maar het dorp maar dat ik mooitje. Er moeten wel mensen komen. Want als er geen mensen komen, dan hoeven ze net hier te gaan. Dat is eigenlijk een beetje zonde. Dus ja, we moeten emotioneel een beetje de schouders eronder zetten. Want dat jij er wel bij. Oké, dus op dat beloost, dat staan nou alle keer 52 keer in het hier. Elke week kan je zitten. Nou, normaal kwamen wij hier altijd elke sneeuw de moment kwamen wij hier even van die 11 tot want dat horen we 11 in de oren. Eenmaal feestploegje onder de tafel en even een biertje drinken. Nou, dat mag. En de naaitjes even uitwisselen, dit even en dat even. Ja, dan is het gebeurd en dan is het even over en uit. En ja, ik denk wel dat we hier nou wel blij mee zijn, ja. Nou, gezellig Joen. Hij heeft er al 12 feest. Nou, alle keer even zien hoe mooi die kroeg eruit ziet. Het is natuurlijk stampende vol. Gezellig. Oh ja. Nou, ik denk dat we het je maar even belitten, Johan, want ik ken die kroeg wel instappen. Ik vind het ook een prachtig plak om even in de kroeg te wezen.
Maar ja, het barredeel is weer hier. En de mensen die het summeren, die kunnen wel lekker een pilsje kepen. Van je mee weer de cola, Chip. De 100 grootste Frieske hits. Kiezen Trofdij. Omroep Friesland. De Frieske Top 100. Nummer 69. Wat ik niet soms geen laten vallen, want bier zit wat kinderen die skillen wat ik doe. Net mij bemoeien, net mij bemoeien, net mij bemoeien wat ik doe. Want ik trouw het leven geen net van mezelf, is dit wat kinderen die skillen wat ik doe. Net mij bemoeien, net mij bemoeien, net mij bemoeien wat ik doe. En wil ik naar de hoeden gaan, dan wil ik echt geen praatjes halen. Ik zil toch zelfs weten wat ik doe. Net mij bemoeien, net mij bemoeien, net mij bemoeien wat ik doe. Want ik een mooi wiepsje, dan pak ik echt een litro. Wat kinderen die skillen wat ik doe. Net mij bemoeien, net mij bemoeien, net mij bemoeien wat ik doe. Vooral die auto's, drank en zaad, dat is waar ik geld voor hou. Wat kinderen die skillen wat ik doe. Net mij bemoeien, net mij bemoeien, net mij bemoeien wat ik doe. Ik doe alles voor mijn vrouw, maar soms neem ik het net zo nauw. Wat kinderen die skillen wat ik doe. Dat is waar het niet heel dus keer, ik vind het zelfs net zo verkeerd. Wat kinderen die skillen wat ik doe. Net mij bemoeien, net mij bemoeien, net mij bemoeien wat ik doe. Net mij bemoeien, net mij bemoeien, net mij bemoeien wat ik doe. Omroep Friesland. Nummer 68. Het violet die nacht, of wie het al was betiet. Dat ik op mijn widowfiets van de kroeg naar Hoosta riet. In een viel ik heen druk en stapte hastig al. En zij in een beemklauw, dat ik wat wetter jou. En wilst ik bleef verrommen en wakker enthousiast. De namen van mijn liefste gietret in de nieke past. Stine der in een treie pet en jonken mij. De ene zeg ik dubbel zoals de oren in mij zei. Wat zijn wij aan het doen, meneer? Ik geloof er gebeurt hier iets in het openbaar. Dat moet worden bekeurd. Ons beleid is lik op stuk. Voor wildplasserij krijgt u €50 boete en maakt verder geen stampij. Stampij, stampij, ik zei. Het had een vermogen kussen, al dat weer in mijn blaas. En nou van het leien verbetel je man door het zand waard. Wat pisje had ik pisje, maar dat had is met mij leed. In mijn broek daar zit de rits en die zit er net van neer. Als lidse poppen spuit ik al de waagste rode jurk. Wie draaien doen mimmel ik in de klompen van uw durk. Mijenier of zij stie ik al op Ronostraan. Kasteel en platte megen die ik makke hier van zon. Ik deed in heiters fietstas in de ringbak van uw screen. Ik mede terug de brievenbussen van uw borvrouw Trien. Ik als jetterhand en mijn vriendje winnen toe. Die in het geitenhok wat heegste pisje koe. Dat een vermogen kosten al dat beer in mijn blaas. En nou verlegen verbetel je man door het zand was. Wat pisje had ik pisje man, dat had is met mijn leed. In mijn broek daar zit de rits en die zit er net van neer.
ben opbracht in een vrijland dat ik visje dat ik wil. Dat ge eenmaal en geschikt van je daar hakt de broek van vol. Als je hem de ronde meidje en je mat het wetter kwijt, dan zie ik hem echt een berm op, toch net zo hypocriet. Steen toch net te zeiken, man en meidje net zoals jou. Ieder dat er net zijn, hij moest mij naar het plisje, bro. Mijn het plisje, bro. Draai je van een letter. Een taakstraf heb ik kregen, de rugzak hak het won. 3 weken de huskes hemmelje van het treinstation. Toch stond dat ik naar die straf een lering daaruit look. De nijpis ik van de kroeg, naar hozen echt het in de broek. Ik had een vermogen kussen, al dat beer in mijn blaas. En overleven verbetel je man door het zat was. Wat pisje had ik pisje, maar dat had dus met mij leer. In mijn broek daar zit de rits en die zit er net van neer. Had een vermogen kussen, al dat beer in mijn blaas. En overleven verbetel je man door het zat was. Wat pisje had ik pisje, maar dat had dus met mij leer. In mijn broek daar zit de rits en die zit er net van neer. De 100 grootste Frieske hits. Keersen terugdij. Omroep Friesland. De Frieske Top 100, nummer 60. Naar de jongens, dan is het disco. Bedoelt je op een ritmebox. En ze volgen de top 40. Het is haast een paradox. Maar elke dag pakt zij de beugel. En wat is ze fanatiek? Er is altijd en eeuwig blaasmuziek. Het gaat net zo best op squallen. Hij bloot we zitten, dat is wis. En onderwijzers zien ze plan uit dat het een misselijk jonkje is. Maar hij koestert zijn trombone en geen had zangtechniek. Er is altijd en eeuwig blaasmuziek. Waar de jeugd had de toekomst, nee die blaast nooit in mijn heur. Waar de jeugd had de toekomst, jou de duistere lippenkleur. In het dorp zoals op het sportveld, maar de merken op het dik. Er is altijd en eeuwig blaasmuziek. Het is zo'n vrij en fleurig famke, ja het is nog zo'n jonge blond. Ze houdt van sporten en van jongens en van hing je maar wat om. Maar op cornet dan wordt ze ernstig en wolieke energiek. Er is altijd en eeuwig blaasmuziek. Lid gewoon oude zeuren zeggen dat er neerdoogt van de jeugd. Dat zal altijd polsa blijven, zo kan jongen ik in deugd. Er is altijd nieuwe aanwaaks en elke lichting is uniek. Er is altijd en eeuwig blaasmuziek, blaasmuziek. Er is altijd en eeuwig. Als ik zoek naar die gezichten, naar de willen en de nacht. Als ik er naar al die klanken, wat het bij de meesten docht. Dan viel ik schoon dezelfde liefde
En wat binnen wij toch schrik. Er is altijd en eeuwig blaasmuziek, blaasmuziek. Er is altijd en eeuwig. Pieter Wilkes en blaasmuziek. Ja, Piet, we gaan doen muziek. Mooi, Ja. hè, dat is het mooiste. Dat is oeren en oeren hoe praten. Ja. Ja, als de, ik zeg, naar die zeg, hè, het is drok, altijd wandelen, altijd onderwijs, op NPS, Jones, al die radiostations die doorstikken, die ik op Radio 10 voorbij kom en op orenstuurders. Wat doe je zelf om een beetje van de stress af te komen? Nou, dat is net altijd even makkelijk. Want de stress die er ontstiert bij mij, ontstiert eigenlijk nooit door het werk, maar al die dingen eromheen. Wat mat en wat goed net, hoe goed je het of net, of wat fout je het. Maar ik sport nog 1-2 keer in de week, hè? Zonder meer. En ik zit nog altijd even in mijn stamkroegje in het Ja, dat is ik sporten, hè? Gewicht heffen, hè? Zo. Ja, nee, dat is wat het is. Even lekker praten, even lekker eruit, even... Ja, heel goed. Ja. En kerst dan, de Mastonees ze kennen, want dit is een populair publiek figuur. En ze vregen die alle, hè? Kerst hier even komen, kerst daar even Ja, komen. ik zei soms wel eens wat te vaak ja. Maar dat is dan net hoor, dat ook zelf. Dat is een keuzes die je zelf maakt zien. Maar bij Joen live muziek in het ontmoeten, dus we gaan even aan de slag. En morgen ben je weer op de radio. Ik denk maar je dan wel rekening mee houden dat je, hè, er wil om denken dat je de oren maar eens een radio doet maken. Maar voor het horenpad dan, ik hou die stress aardig boetende door. Ja. Als vier ik dat zelf bepalen kan. De techniek die je terug, hè? Trod hier een hinnen. Als je juist naar mobiele telefonie, hè? Ik ben wel nieuwsgierig. Hoe zit de telefoon van Piet Paulus Madruid? Wat ben die 3 beste apps? Wat heeft er erop staan? Ja, maar ik heb de programma's opstaan om zelf mijn eigen systeem in te kiezen. Dat je dan waar. Ja. De familie-apps en dat soort dingen staan erop. Dat doe ik net al te vol mooi. Want er komen ladingen binnen per dag. Dat ging net bijhouden. En voor de rest zit er op dat ik parkeren kan en al dat soort praktische dingen. Praktische dingen, goed. Ja. En als je contact ziek is met mensen bekend, is dat dan appen of bellen? Nee, meestal belly. En appen doe ik dan. Ik nog wel, maar ik heb het de tijd vlug bij mij komen. Kijk dat nou. Ja, zij is het. Hè. We zien op een klokje. En Jaantje zei ik al van het vinger kom heug. Denk erom, joh. Want doe best hoe tiert. Nou, het bij mij net zo dreig als het doet. Hoe tiert is. Maar, nee, dat maakt het bij mij net zo wel uit. Dat maakt het bij mij net zo wel uit. Nee. Piet, zullen we een keer afpraten als op Stijn Midjes een keer langskomt? Ja, dat doen we even. Dat we 1 of 2 uur even kom ik bij die zitten. Prachtig. Mooi dat je er wie is. Ja, dank je. En goede hierwiksel. Voor iedereen en voorzichtig met de vuurwerk aansteken, want het waait hut en het ruint betiden. Goed. We hier toen Pieter Wilkes jeder en toen zei ze die Leeuwarden Blues, dat vind ik een mooi noemer, hè? Ja, dat is zelfspad. Vind ik heerlijk. Edo is uiteindelijk familie van mij. Die is al jaren de vriend van Martje. Is een louter die koer er eigenlijk net over. En ik zei, dit is echt Leeuwarden zelfspot. Nummer 66, Pieter Wilkes. Nummer 66. We hebben in ons stadje een heleboel kroegen. Dat ik gewoon zo groeit, daar heb je niet om vroegen. Die zitten alle avonds vol met studenten en hoeren. Junkies en dealers, suplappen en boeren. Het heeft nooit wat geweest en het zal nooit wat worden. Als je in Leeuwarden geboren bent, dus kast het wel schudden. We hebben in ons stadje kelders om te parkeren. Maar je kan er niet komen, je blijft aan het laveren.
al die openstaande bruggen en openbroken dikken. Dat ik aan wel opens, al ben ik op laatst te likken. Het het nooit wat weest en het zal nooit wat worden. Als die Leeuwarden geboren bent, kast het wel schudden. We hebben in ons stadje een hele scheve toren, een armoedig gezicht, maar het schijnt zo te horen. Het is het symbool voor complete mislukking. Maar nou moest jou niet denken dat ik wou dat die omging. Want het had nooit wat geweest en het zal nooit wat worden. Als die Leeuwarden geboren bent, kast het wel schudden. We hebben in ons stadje een mooi voetbalclubje, maar ze winnen nooit geen prijzen en zeker geen cupje. Er moet elk jaar geld bij, het is niet te betalen. Nou, ik zal je wel zeggen, bij mij valt niks te halen. Want het heeft nooit wat geweest en het zal nooit wat worden. Ik ben in Leeuwarden geboren, ik kan het wel schudden. Kannen in ons stadje altijd wel zeuren, maar wat schiers daar met op? Het zal mij niet gebeuren. Ik vind alleen wel dat het hart achteruit gaat. Als het hoorst hoort een Leeuwarder soms zijn eigen taal praat. Maar het heeft nooit wat geweest en het zal nooit wat worden. Als die Leeuwarden geboren is, kast het wel schudden. Het heeft nooit wat geweest en het zal nooit wat worden. Als die Leeuwarden geboren is, kast het wel schudden. Omroep Friesland. De Frieske Top 100. Omroep Friesland. Nummer 64. Het bed had nacht, maar heel beslipt werd. De helft van mijn teksten worden weer de helft van mijn salaris. Kind het mij voldwaan, maar sliepen valt mij nog wel zwier. Platen ben nou alle jaar van mij. Ik draai ze krijgt ze uit als ik keer. De televisie, mooi de dooruit, omdat ik wel zonder kind. Wat een besteen, wat een luze lippen. Verrek me neer, dan maar verkeerd. Rede wien, rede wien. Drink mij alle joenen een beroerte en eten heb ik wekenlang net hier. Ik pis je weer eens vroeger in de wasbak. Stadig worden al mijn lekkers kriën. Wat een besteen, wat een luze lippen. Verrek me neer, dan maar verkeerd. Rede wien, rede wien. Wij nemen fleurig in. Ik kan het wennen onder stilte.
heel net koften lang. De vrijheid die ik mij verbeelde, maakt het mij eens bang. Toch nog pas zien dat ik haar mis. Het is ongewoon, het maakt wennen. Ik net, doe die het verkeerd. Het is wennen om mijn eigen leven. Rede wien, wij nemen fleurig in. Rede wien, wij nemen fleurig in. Aaron hier, San 80 en dit hier op 64. Ctrl-Alt-Delete. En Rede Wien. Omroep Friesland. De Frieske Top 100. Soort reacties komen binnen. Vanuit Galama Hiem, de beste wensing voor 2018. Ipi Sikkers, Spakenget, de beste wensing voor 2018. Leers komen, Leers Anne Fleur. En gelukkig nieuwjaar voor alle vrienden, bekende familie. De oliebollen zijn weer heerlijk. Nou, ik wat zis, hè. Femke, ja, ik zet die even in beeld nou. Ja, dat mag. Ja, hij zit er ik wel lekker uit. Die, Ja, ik moet eerlijk zeggen, hij is een beetje droeg. Want hij lijkt je denk ik wel een paar roeren. Maar ja, ik wat vergeten te eten. Ik reed hierheen en ik denk, oh, blikstinder. Ik zing je natuurlijk tot zo'n horen dadelijk. Maar natuurlijk wel wat in de maag gaan. Dus ik ga die olieballen eten. Ik ben net deze niet je prachtig in beeld staan, maar die lezen hier op de redactie. Ze ben wat droeg, maar ze smaakt je heerlijk, ja? En hij is dan heel nog niet hoor. Jawel, ja, ik had van wel ontbijt hoor en lunch, maar ik ben nogal van het dat kan wel wat in, zeg maar. Ja, nee, dat zou we hier. Dan zoeken we even een blauwe. Wat voor hetzelfde hier, dan gaat het heel dag fout. Als dit dan... Nee. Juno thuis komt, dan gaat het weer verleurig verder. Maar nee, het gaat hartstikke goed. Ze zijn lekker. Ja. Zit er wel onder nou, maar... Goed. Dadelijks dan Bisto. Voor de Frieske Top 100. Geert Fortuyn is op paard. Dan hebben we nog Harm Wijstra, letter begin van de Janne. En Diana de Groot, die mij ont tolvoeren presenteren. Dat wordt ik wel een feestje. Ja, zeker weten. Ja, dat is vorig jaar mooi. Het vliegt voorbij, hè? Ongelooflijk, dit zo vlug. Wij zeggen dan, zit maar boeten uitsturing om alles wat er binnenkomt aan reacties. Dat is echt, we zijn gewoon warm van. Dat is echt prachtig mooi. Ja, zeker weten. Maar hoe zit je weksel eruit? Ik ga naast naar zo'n weer naar huis. En dan zit ik lekker met mijn gezin en mijn ouders. En nog een onker van mij. En dan even lekker heel wat hieruit zitten. Mijn protte olieballen zelf bakt toch mijn zuske en dus heid. Ja. Ja, en dan geef ik gewoon lekker kletsen, wat televisies en the usual. En do? Ja, thuis, uitzitten. En dan het vuurwerk even afsteken. Ik vind het liedfaam zo mooi. Hè? Ja, hè? Ja, ik vind het prachtig. En dan is het Wien. En dan zit ik in de auto. Ik doe 8 hier, denk ik. Een feestje. Wat is nacht? Oh, dat is nog draaien? Ja, in de pijn. Wat leuk. Ja. Te gek, hé. Ik denk een man of 400, 500 in de feest. Ja, dat is echt verste prik. Dus mooi. En dan echt tot 6 uur vannacht? Ik denk jij over 6. Allemachtig, dat is gewoon ik wel geert, denk ik. Langer wat ik net doe. Ja. Nou, ik wens je een soort succes. Dankjewel. Ik zit in de eerste plaats staan. Al prachtig dadelijk. Na 4 voeren. Femke de Wallen, mij de Frieske Top 100. Bloot erbij op radio en op televisie. Op waai naar de nummer 1. Omroep Friesland. De Frieske Top 100. Ameloon, jouw beste voornemen van 2018. Vakantiepark Klein Vaarwater wees het al haar gasten een schitterend, inspirerend en dwarsem naïer. Nieuw, go. Ameloon, jouw beste voornemen van 2018. Vakantiepark Klein Vaarwater wees het al haar gasten een schitterend, inspirerend en dwarsem naïer.
Wierda en Partners Vermogensbeheer in Assen bedankt al haar klanten voor het vertrouwen het afgelopen jaar. En wenst iedereen een gezond en gelukkig 2018. Scootmobiel Friesland wenst het jou een zoen en mobiel 2018. In onze showroom in Sydney vinden jou een rom assortiment van luxe en comfortabele scootmobiel. Goeie voornemens voor dat nieuwe jaar? Verhoring van bank misschien? Stap oor naar Regiobank in 2018. Open je rekening bij een regiobank bij jou in de buurt. Voor bedrijfscommunicatie, datanetwerken, wifi en camerasystemen staan wij van Faber Telecom en Data en in het nieuwe jaar bij graag van jou klaar. Een noffelijk en zo'n 2018 te wensen. Binnen jou de Wally Koek en Ekkelset. Dan niet naar hier, maar wel lekker onder de Molkwaarder Koeken. Alle medewerkers van Molkwaarder Koeken willen jou een prachtig, gelukkig, maar vooral zo'n naar hier te wensen. Molkwaarder Koeken, elke dag een feest. Woonzorg Nederland wees het haar hierders in 2018 een soort wenplezier. Mijn Woonzorg Nederland, noffelijk wij in Friesland. Drukkerij van der Eems. Belutsen, Viewer, Nieuwsgierig en Drive. En in 2018 stier wij graag weer van jou klaar. Ik leef Joert en dat eigenlijk steeds meer. Joert is mooi. Ja, dat komt steeds meer in beeld. Aan het einde van de meditatie kom je met de handen op deze wijze voor de jast en boeren voor de oer. Als het zaast is, ja. nou veel ze me niet in. Ja, ja. En dat er ook bij de voet en neiging op. Ik wil het is niet te jong. Ja? Ja. Als je een camera in huis weet dat je nooit komen. En het tocht en het is rammelig, kun je beter de camera uitbreken. Maar dan moet je dus nog net accepteren dus hoe hij, wat vooral hij in je leven hier. Nee. En dat is daarom dit forceren moest. Ja. En dan word ik scroller. Ja? Ja, nee, dan zei ze wat best worden. Ja. Nou, ik wil dan scroller worden. Van wat? Boeken. Fictie denk ik, nee. Hoi, Friesland! Het wie werd een prachtig hier. Maar zo uit hem toch een bui. En... God. Maar vooral warm. Een heel bewegelijk hier. Wij wensen je daar. Goed namen van alle medewerkers van Omroep Friesland. Moffelijke feestdagen. Schoten gehoord en daarna een donker getinte man zien wegrennen. De politie weet nog niet wie het slachtoffer is en wat de toedracht is van de schietpartij. Het weer, het blijft grijs en regenachtig bij ongeveer 12 graden. Rond de jaarwisseling trekken enkele buien over, mogelijk met hagel en onweer. En het wordt dan een graad of 7. Dit was het NOS Journaal. Ja, dadelijk tellen wij verder aan naar de nummer 1. We zijn bedarren bij nummer 64. Maar waar staat dat toch? Of waar staan er toch? Goed nieuws voor alle buiskluisteraars. Bij Kanaal Digitaal ontvang je meer dan 400 zenders, waarvan 60 in HD. Met gratis Europese topfilms on demand. En met de Kanaal Digitaal TV-app kijk je waar en wanneer je maar wilt. Het basis HD-pakket is er al vanaf €22,95 per maand. Kijk op kanaaldigitaal.nl. Kanaal Digitaal. Ontdek iets bijzonders. Voor bedrijfscommunicatie, datanetwerken, wifi en camerasystemen staan wij van Faber Telecom en Data en in het nieuwe jaar bij graag van jou klaar. Een noffelijk en zo'n 2018 te wensen. Scootmobiel Friesland wenst het jou een zoen en mobiel 2018. In onze showroom in Sydney vinden jou een rom assortiment van luxe en comfortabele scootmobiel.
Klikklokje, klik, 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 klik. Klikklokje, klik. Laat dat scrollen en klikken met kerst toch even zitten. Een klik met elkaar is toch veel leuker? Ook afklikken van je mobiel? Kijk op ben.nl/afklikken. Goeie voornemens voor dat nieuwe jaar? Verhoring van bank misschien? Stap oer naar Regiobank in 2018. Open je rekening bij een regiobank bij jou in de buurt. Woonzorg Nederland wees het haar hierders in 2018 een soort wenplezier. Mijn Woonzorg Nederland, noffelijk wij in Friesland. Drukkerij van der Eems. We lutsen, viewer, nieuwsgierig en drive. Ook in 2018 stieren wij graag mee voor jouw kleer. Wierda en Partners Vermogensbeheer in Assen bedankt al haar klanten voor het vertrouwen het afgelopen jaar. En wenst iedereen een gezond en gelukkig 2018. De Frieske Top 100. Oond middernacht. De 100 grootste Frieske hits. De Frieske Top 100. Femke de Wallen. Ik ben Raitse Spanninga en vanzelfs haal ik naar de Frieske Top 100 bij Omroep Friesland. Nummer 64. Ik dream vandaag, ik vang die miljard op die zoene warme zoel, zwevend op een sliep, betjoen ik dien gevoel. Ik had die vast, ik liet die geer. Ik struim uit drippen touw, en die hier, die hals, die liep, glinstert. Ik droom van u, ik heb o in mijn macht. Ik laat overlangen als ik wil. Met mijn woord streel ik o zacht. En ik kus zo lang en stil. En ik beleef het allemaal. Als ik o in het mondlicht lig, stort ik o zinnenvol. Wuift de waarheid weg. Ik dream vandaag uit die hoes van glooiend zon. Dream ik die in die loop van green. En neem ik stil in witte, hoe het wie. Heel ver weg van iedereen, droom ik o in het groene gras. En niemand zal nog weten hoe het was. Ik droom vandaag. Ik dream vandaag. Heel ver weg van iedereen, droom ik o in het groene gras. Dream ik die in loop. En niemand zal nog weten hoe het was. Uit die hoes van glooiend zon. Dream ik die in loop van green.
maar liefst 10 plakjes omheeg. Van 64 naar 64. Rowan Hezen en Nienke Laverman en Droomvlucht. Omroep Friesland, de Frieske Top 100. Een hele goeie middag, het is 9 minuten oer 5. Dit is de Frieske Top 100 van 2000. Johan Terpstra, die stiert je nog te kletsen. Maar mag je net maar piepen en bandjes naar hoe sta, jong? Ja. Hij zei het again. Vrouw en bij zitten maar smart op hem te wachten. Want hij maakt vannacht nog werkje. Dus hij maakt maar gauw lekker naar huis. Nou, hij komt trooien, hè. Komt helemaal goed. Ondertussen binnen wij bedarren dus bij plakje 63 in die Frieske Top 100. Wat is het een mooie dag net op Oud Iersdag. Het waar is werkelijk prut. Maar daar lukken we eens neer van hoor. Want de muziek die houdt u warm. En alle reacties die we binnenkrijgen van Dijtus. Alle foto's die we voorbij komen op televisie. Alle appjes. Dat houdt u absoluut lekker warm. Joh. Eens even zien. Wat krijgen we alle hier binnen? Uw dream kwam uit in 2000, maar ze vjouwen naar Legoland in Denemarken. Dat al Jim dreamen uitkomen mij in 2018. De groetnis van Wiebren, Martine, Hielke en Sander. Jesse van der Wal, ook veel succes in 2018 met de dartenkanjer. Groetjes van Paak en Beppe uit Halm. Vanuit Parijs 2017, gelukkig nieuwjaar. Pap en mam, mij een hertje van Carlijn. Fopma die zei together 140 worden dit hier. Dat kan ze net meer van u aannemen. Nou, dat is inderdaad een prachtig mooie mijlpaal. En muziekvereniging Ons Genoegen uit Ljouwert wens het elke keer een gelukkig en muzikaal nieuwjaar. Ook in 2018 zijn nieuwe leden van harte welkom. Ja, dat is altijd wat maar die muziekvereniging zijn. Die staan te springen om naar je leden. Dus muziek minnend Friesland. Kom op en meld je onder bij Ons Genoegen uit Ljouwert. Foto's en berichten die stou ek in beeld houden. Die kist ook gewoon naar uw stad sturen. Dat kan via top100@omroepfriesland.nl. top100@omroepfriesland.nl. Doch dat en wat weet je dan die foto en die berichtje verschijnen in beeld op televisie. Dat vinden we hartstikke leuk. Wat doen wij alle jaar het komende uren? Nou, we drijven zelfs een hele hoop muziek. Maar Geert van Thun die is ek op paard. Die had het stokje oernam van Roelof Lausma. En waar zou Geert toch wezen? Het antwoord op die vraag volgt straks in de Frieske Top 100. De laatste dag van 2000. We pakken de list maar gauw weer op, want een bijzonder moment. De krijgt nou dadelijk namelijk maar liefst 2 keer dezelfde artiest. Op plakje 63 en op plakje 62 stiert Pieter Wilkes. En we beginnen met Oerl Thuis. De Frieske Top 100. Binnen het beërf van een oorentijd. Doet varen vroten weer en het leven streed. Maar ze bij elkaar vertrouwden en wat wij net verschouden. De schipper en het scootje winnen in. We kwamen van de helling als een hele vloot. Stoer en sterk en stedelijk en mijn werk bijt zo. Maar ze jongen door de schipper, hield niet bij een prepper. En uiteindelijk jonger door en wie het ding. Maar we doen ze op de weren als de zwannen. En we boaten bij de wind weer van huis. En we maken elke keer weer nieuwe plannen. Op het water veelden wij oeral thuis. Maar hele generaties on hetzelfde rood. Vaden bij de Marn en de Wetterspoel. Als de band van toekenbouwers, maar de moed van Hudde Klaus, maar de rook van tarre turf, drek, stront en steen. En we doen ze op de weren als de zwannen. En
En we boaten bij de wien als weer van us. En we maken elke keer weer nieuwe plannen. Op het water vielen wij us oeraltjes. We binnen het beërf van een oorentijd. We zullen nou omprezen, het is een orenstrijd. Maar we houden het vertrouwen, we blijven onze toekomst bouwen. En de schipper en het scootje blijven in. Want we doen je op de wegen als de zwannen. En we boatsen met de wind als is er van us. En we maken echt de dier weer nieuwe plannen. Op het water vielen wij ons oeraltjes. Oeraltjes op het water vielen wij ons oeraltjes. Oeraltjes op het water vielen wij ons oeral. De 100 grootste Frieske hits. Omroep Friesland. De Frieske Top 100. Nummer 62. Zes jitskes, zes vankes, kind mij nog gezien. Voordat ik weer een nacht in het zuster verdween. Ik kom hier al zo lang, dat kist me zo goed. En ik wil net weer alleen. De hoestag in Joet, het is sluitingstijd en de kroeg is al leeg. En wat ik die vreeg, je is weer net zo dreig. De vrouw van Sint-Burg, het gaat om me voorbij. Maar dat kan ik vergeten, als ik douche mooi deed. Ze zitske mijn vrijheid, daarvoor doe ik een moord. Maar mijn geld smit ik altijd als wetter oorboord. De ben je zusje me als een alcoholist. Maar ik vocht voor haar vrijheid, wie een baasmachinist. Ik had de oorlog oorleven, het lok laken me on. Maar mijn maten van jertijds ben alle jaar al verstaan. Hege pieken, je pedelte, zag je dat met mij. En let me nou doen je. Ja, doen je mij dat. Ze zitske, ik heb me nooit boen aan een vrouw. Ik had een paar keer bezocht, maar ik wie ze net trouw. Ik ken elke haven en ik ken elke hoer. En kreeg ik de kans, dan die ik het greep oor. Toen was het net leeuw, maar ik wie een toeke jong vind. En ik leef voor de volle 200%. Ik leef zo blier en zo rom en zo vrij. Maar let me nou doen je. Ja, doen je mij dat. Zes jitskes, zes vanken, het is omdat dat je komt. Toen list me maar zeuren en ik praat soms zo dom. Ik weet het wordt het minder mooi door de verstaan. Maar draai nog een bandje, jou mij die hoon. Mijn lippen die kleur en het wie lang net min. Maar om hier voor te tarien, daarom had ik je zin. Alles wat ik nog hou, dan krijgt het van mij. Als ik nog één keer douche. Ja, douche mij dat.
Ietskes is Famke schenkt mij nog gezien, voordat ik vergoed in het juiste verdween. In plakje omheen gingen Pieter Wilkes en Doensje Maidij. Op plakje 62 in de Frieske Top 100 van 2000 en Sontjen. Het is 18 minuten, nee zelfs 19 minuten oer 5 worden. En ik skeek hier nou dadelijk oer naar collega Geert van Thun op een plak dat ik zelfs nog nachtmerries van haaien. Want wat vond ik dat doe destijds spannend. Zie je de stoot toen in de studio, Geert? Wist je dat nog? Ja, en toen zei ik ze, nee, Femke, blijf staan, we doen het nog een keer. En toen knalde dat ding nog een keer, daar heeft er volgens mij een trauma aan oorhouden. Ja, behoorlijk. En ik jette kreeg van cameraman Alle Faber, die toen mij die weer, die is nou bij mij mooi. Femke hier de smoor in dat je hem zo daar stil liet. Dus ik ben ook zo benauwd wat dan nog bij mij uitvinden is. Dat begrijpsvol. Maar... Het valt mij er. We hebben die houwfietser, want daar ben ik in Akkeren. Die houwfietser, die is niet correct ook in. Ik kan nou een beetje invielen, wat zo doe. Want de broek die scoorde me aan de poort, maar het is net leeuw wat voor een enorm effect dat had. Maar ik moet eerlijk zeggen, Femke, dat is nou net precies wat we hier nou voor binnen. Die houwfietser, dat hebben we wel zien, dat weten we. Maar er gebeurt hier meer dadelijk in Akkeren. Er zal hier dadelijk een groot vuurwerk worden. Dat zou om een uur zelf verzwijzen. Dus nou, wacht je daar nog even mee, want om lieken nog 20 verzwijzen, kwartier verzwijzen, dan ben wij in de beurt in de uitvoering van de top 100. Dus wij zullen daar dadelijk, ik helemaal blij maar uitzien, die trauma verwerken litten met een al rare vuurwerkspektakel dat meer voor het zicht is als voor het loon, zal ik maar zeggen. En dus juist het wel, Akkeren is er voor uitloon. Het is hier werkelijk razend druk onder polsleert waai. Met al die mensen hier staan te wachten totdat dat vuurwerk de lucht in gaat. Nou, dan moet ze dus even ietsje langer geduld hebben dat wij hier binnen, maar dat gaan ze voor Omroep Friesland hoor. Die knallerij, dat neem ik van me rekken. Dan zullen wij daar net meer mooi vermoeien. Dus rustig zitten. Die oliebolzakje litten niet een beetje aan de droege kant weer, Femke. Het komt al die kleer. Dadelijk om lieken nog een kwartier verzwijzen. Dan hopen wij hier in heel Friesland centelitten wat voor prachtig vuurwerk er hier in Akkeren op de polsleert waar je afstutsen wordt. En voor de mensen die in de buurt binnen, of in Akkeren mee, nou kom er even langs, dan wordt het nog gezelliger. Want gezellig is het hier. Hartstikke mooi, Geert. En fijn dat je me sparren, daar ben ik blij om. Ik zal dijk sparren. Ik weet jou, dat er wat minder benauwd van best als ik, dus dat scheelt. Ja, ik heb er net zo volle hinder van, moet ik eerlijk zeggen. Nee, nou gelukkig maar. Nou, volle willen daar. En wij wachten wat er straks al te gebeuren zit daar in Akkeren. Ja, dan pakken wij de list gauw weer op. Want waar winnen we ik maar weer bedarren. Plakje je 60. Deze is wel een eindje naar beneden gegaan. Ja, die stond vliegen hier nog op plak 27, nou 61. Duo TNT en Neem nog van Dij. Elke nieuwe erin, ik ging nog om te gaan. En ik viel mij alleen. Maar toen zeg ik daar is stil. Oh, toen zeg ik daar is stil. We stien wat te praten, de volksnoer bij mij. Ik kreeg geen tijd meer voor mijn maten, ik kreeg een neemie nog van Dij. Oh, ik kreeg neemie nog van Dij. Oh, wat is toch mooi, Marij. Wow, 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 wat is toch mooi voor mij. Wow, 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 wat is toch mooi, Marij. Ik krijg neemie nog van Dij. Goud had een brood te bieden en bezit in skaat als tien. Wie de Dij dat mijn leven keerde, zij is Dij is de Marie. Oh, zij is Dij is de Marie. Oh, wat is toch mooi, Marij. Wow, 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 wat is toch mooi voor mij. Oh, wow, wow, wat is toch mooi, Marij. Ik krijg niet meer nog van mij. Zo ik dan dus ben, al is het maar een gleam. Dan denk ik wat een wonder, ik krijg neem nog van je. De morgen in het beter beginnen, als stoor je lijst naast mij. Als de lakens kind te zinnen, ik krijg neem nog van Dij. Oh, ik krijg neem nog van Dij. Oh, wat is toch mooi, Marij.
wat is toch mooi, Marij. Ik krijg niet mijn not van mij. Oh, wat is toch mooi, Marij. Wow, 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 wat is toch mooi van mij. Wow, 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 wat is toch mooi, Marij. Ik krijg niet mijn not van mij. Ik krijg niet mijn not van mij. De 100 grootste Frieske hits. Kiezen Trofdij. Omroep Friesland. De Frieske Top 100. Omroep Friesland. Ik zie die Österjon in park. Då vi ställena vän ik tot. Wacht stå op mij op die oor. Het draaide het en het weer kort. Ik zie alleen bij een ben. Skoelde van de Rijn en dij. Wolken in het droogte lucht. Het weer is kiemerig en koud. Wacht je in de Rijn op dij. Wacht je in de Rijn, maar wacht sto ik op mij. Wacht je in de Rijn op dij. Maar wacht sto ik op mij. Ik hield me nog ik zo nooit die dag. Maar toen kwam dat die oren van. Ze kwam en pakte toen die hoorn. En breek zij huis levensborn. Wacht je in de Rijn op dij. Wacht je in de Rijn, maar wacht sto ik op mij. Wacht je in de Rijn op dij. Wacht sto ik op mij. Wacht je in de Rijn op dij. Wacht je in de Rijn op dij. Wacht je in de Rijn, maar wacht sto ik op mij. Wacht je in de Rijn op dij. Wacht je in de Rijn op dij. Wacht je in de Rijn op Dien foto of bericht ik ben de Frieske Top 100 op radio, televisie, internet. Zorg je dat de app van Omroep Friesland op die telefoon hast. Hij is vergees voor Android of iPhone. Start de app Klik op appke en stuur die foto of bericht en voor als het wist, bist op radio. en tv. Nummer 59. De toekomst dat is nou de wetterwaai. De sluiten wij zonnen doorgemooi. Wij binnen weer verboemd sinds de raak. En skip en zillen varen trogisch plak. Het boordje volgt vanzelf, dat vindt u zaak. Omdat wij hier een soort te bieden hebben. U dwarfet samen status en allooi.
En in de haven klinkt weer een ahoy. Ahoy, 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 ahoy. Ja, in de haven klinkt weer een ahoy. Watersport dit keer als het van komt sa. De zilust warp ik weer een scootje haar. Als de reiziger weer heen is hij dood. En redden van de rust en van de sloop. De stroombezem als wapen in het zand. Dus vlaggen schip een pronkje wat een haal. Oh, wat ben mijn grus, wat is dit mooi. En in de haven klinkt er een ahoy. Ahoy, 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 ahoy. Ja, in de haven klinkt er een ahoy. Ahoy, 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 ahoy. Ja, in de haven klinkt er een ahoy. De trossen los, maar wat is dit, oh heer? We maten keren, want het rent hier dicht. Bij de eerste donker breekt de mist. En bij de sluis, daar zitten wij al vast. Dus lezen wij uw skip weer on een kooi. En witte neven komen je nooit voor. Een kindje komt met u, dit had je rooi. Maar in de haven klinkt weer een ahoy. Ahoy, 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 ahoy. Ja, in de haven klinkt weer een ahoy. Ahoy, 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 ahoy. Ja, in de haven klinkt weer een ahoy. Wij komen maar uw skip nog net zo bier. Maar het roefkistje vol vol met kratten bier. Dus nemen wij er maar een steek als waar. En hebben lieke goed nog willen zijn. Voor jou een voort net op, ja dat is wies. Uw skip is liever in en wij net mis. De plannen binnen goed en wakker mooi. En in de haven klinkt er een ahoy. Ahoy, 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 ahoy. Ja, in de haven klinkt er een ahoy. Ahoy, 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 ahoy. Ja, in de haven klinkt er een ahoy. Ahoy, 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 ahoy. In de haven klinkt er een ahoy. Ahoy, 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 ahoy. In de haven klinkt er een ahoy. Het weer een enorme sensatie, twee Jevelien. Toen kwamen ze vanuit Neert binnen op het plakje 3, die de heegste naar binnenkomen. Marsum Ahoy, de oud-iersploeg van Marsum en Rob van Wieren. Toen gingen ze naar plakje Alve, dat wie vrienden hier intussen maakten ze gewoon een enorme doeker. Ja? Dus 48 plakken maar liefst omleeg gingen. Nou, plakje 59, Marsum Ahoy. Omroep Friesland, de Frieske Top 100. Goed, 2 minuten door Jelve Seizen is het weer. Dit is de Frieske Top 100 op Oud-Iersdij 2031 december. De Lemster Bootcamp groep van Ankie die wees het elke keer een zoen en sportief 2018. Krijgen we binnen via top100.omroepfriesland.nl. Een lokker naar hier van Bassie. Harry vanuit Bolzert, harkjend via Mien Omroep Friesland Blauw Tosk Loedspreker. Zit ik nou lekker te tekenen. De route is van Peter Halbertsma. Al wat heerlijk. Lekker restjouwend tekenen op Oud-Iersdij. Dat ken zelfs ik. Elke keer uit Foutgem. Ik denk een groepje. Maar in elk geval wens ik het dus een goed en gezellige jaarwisseling toegewenst uit Foutgem. En het was zolang Dronriep wees ik het allerliefstes een mooi jubileum hier in 2018. 3 weken merken. Oh, dat zal mal gingen daar in Dronriep, denk ik. Goed, wat bestow je het on het wan? Lid het even weten. Stuur een foto en een brugje naar Usta. Dat kan via top100.omroepfriesland.nl. En waar weet je dan die foto wil voorbij komen in beeld? Dat zou toch leuk wezen? Of net? Het wordt misschien wel even, want er zijn een hele hoop die sturen dus een berichtje. Maar wat dan, hè? Top100.omroepfriesland.nl. Hoe brengt sto die Oud-Iersdij terug? De laatste dag van 2017. Nou, ik zit hier in de studio en ik maai trok in mij de list, want we zijn bedarren bij de eerste van de 2 stritlezers. En staat het aan jet, stiert het origineel wat heger als de cover, maar net desalniettemin stien de doellezen en Briekebek toch op plakje 58 jaar in de Frieske Top 100. Maar stritlezers. Omroep Friesland, de Frieske Top 100.
track. Doellozen, Briekenbeck. Lessen ran ik terug, kalm er zwaar. Lei midden op die kop knibbels, ik wist net wat ik zeg. Een mooi bos hier rond jou, waar iedereen. Het gong door stroom je heen en doet dat zo bezet. En ik zei, hey, strijden les die klinkers nodig stel. Klap je mij die de burgermarkt in mijn warme vel. Ja, hey, strijden les die klinkers nodig stel. Klap je mij die de burgermarkt in mijn warme vel. Put your hands up. Turn up the heat, where's the breakbeat? Stilbewegen zeggen mij niet enorm. En ik dacht rustig blijven, zak het ik nog beton. En daarom ik zat jonken hem los. Had die meisjes shit, meisje misschien voor een kans. En ik zei, hey, strijdlessen, les die klinkers nodig stel. Klap je mij die de burgermarkt in mijn warme vel. Oh, hey, strijdlessen, les die klinkers nodig stel. Klap je mij die de burgermarkt in mijn warme vel. Let's do this once again. Bring it back. This is the sound of Briekenbeck. Doellozen. De 100 grootste Frieske hits. Omroep Friesland. De Frieske Top 100. Nummer 50. Het wordt jest en lieket krek als alles jest. Ik verzoek haast in het blieden van mijn hand. Zo is ze, dit haakt nou wel bij mij waar. En ik mis die, weet hem je van het ei. Voor even mist du alles wat ik hier. En zonder die weet ik mij nog in ka al die lieve praatjes zang graag het. Maar meer als mooie woorden wie het net. En nu is deze dream al heel vervlaagd. En ik mis die bij de muur van het ei. Kwam de jong, wist alles wat ik wou. Dan wist ik dat ik die vertrouwen kon. No rest me in het dwars aan mij voorbij. Maar waarom vies
nog een keer op die smeken, neem me maar. Ik mis die, wie het in je van de dij. Ja, ik mis die, wie het in je van de dij. De Frieske Top 100. Omroep Friesland. Ik mag mijn hypotheek betalen, maar ik zit op zwart zie het. Kocht mijn huis, krijg voor de crisis, krijg in de minutijd. Het is echt nog eens een rietjeshuis en het is op de hoeken. Hield maakt het net gelukkig, daar skoe ik er wel meer van broeken. Hield maakt het net gelukkig, dat is misschien wel weer. Wat in een peloton extra, maar ik dat is geen bezwier. De gisten van alles waar keep je, een auto, een hoes of bier. Hield maakt het net gelukkig, dus moet ik dat er meer van hier. Ik was zo graag een mokkeltje, maar ze zullen niet net steken. Want ik had geen snelle auto en ik geen knappe klein. Echte leed is net de keer, dat had dus met me leed. Mama zint een biede vleet, als al wat gauwer beet. Hield mag het net gelukkig, dat is misschien wel weer. Maar in een peloton extra, maar ik dat is geen bezwier. De gisten van alles waar keep je, een auto, een hoes of bier. Hield mag het net gelukkig, dus moet ik dat er meer van hier. Mijn hond had naar de Fiat staan, maar die is mij vast te duur. Want ik kan al maar krekken al voor een zakje voer. Hij leidt je te krommen neerjen en komt net meer van de groen. Hield maakt het net gelukkig, vertel dat maar eens om mijn hoen. Hield maakt het net gelukkig, dat is misschien wel weer. Als je een peloton extra, maar ik dat is geen bezwier. De gisten van alles waar keep je, een auto, een hoes of bier. Hield maakt het net gelukkig, dus moet ik dat er meer van, moet ik dat er meer van, moet ik dat er meer van hier. Dus hoe ik dat er meer van hier, dan joeg ik eens een rondje bier. Dan maak ik wat meer plezier, omdat ik er wat meer van hier. En als ik er dan wat meer van hier, dan wie het leven minder zwier. Dus ik moet dat ik meer geld hier, moet dat ik meer geld hier, want het is zo. Zien plakjes zakken, de man van de Hoenekop en Jilt op plakje 56. En daarvan nog Dimje van den Dijf van Gerbrich van Dekken. Op zo'n 50 vonden we die. Ondertussen is het haast kwartier van Seizenweren. En is collega Geert van Thun in Akrum bij Team Howitzer. Nou, die namen die doos ik echt eer on je, want die knallen me dit toch een partij in Akrum. Maar ik heb begrepen, Geert, dat zijn jonken het karbiet zitten echt nog wat oors doggen. Ja,
Dat is heel leuk. Er komt een grut vuurwerk aan. Dat is een vuurwerkshow, die wordt ongeveer een kwartier. En dat lijkt dus wel leuk om die vuurwerkshow mee te gaan. Herman is een van de organisatoren van het team Houwitzer, Herman Gaarman. Die het houden een keer, maar die man daar in het veld, maar die wil al beginnen, Herman. Ja, ze zijn wat ongeduldig. Die man die leeft weer het hele jaar naar ta. En het wordt hopelijk een heel waar spektakel. Laten we daarop hopen. Het is voor dus nee, we doen dit hier elektrisch. Dus ja, het is voor dus alleen heel spannend. Ja, dat kan ik me voorstellen, want er zit enorm druk op. Want nou is het nog op televisie, dus dan moet het al hier goed. En ja, dan zeiden ze het al, het is elektrisch, het is elektriek, het kan een beetje misgaan. Dat kan altijd misgaan. Maar omdat Jim kwam, hebben we nog wat extra's gekocht. Dus, Jim had er nog even een paar botsers in ongehoord. Hier nog een lies beetje heel te horen. Hier nog wat budget. Hier nog wat budget, dus we zijn nog maar even best om wat vuurwerk, wat extra. Ja, nou het is daar, dat is mooi, donker, tjuster in het veld. Ergens daar is een jochie, dat zullen we dan. En nou wat er een teken worden of zo, of hoe doen we dit? Teken, ja, man. Ja, dan staat het teken. Ja, die man erop. Ik weet net dat het, wat? Ja. Ja, dat komt, nou let op Femke, want dan ben we heel benieuwd of dit al je slag is, heel vanzelf, dat snapt wel. De sirene gaat al. Dat luchtje daar in het veld. Het komt stadig gewoon op, zijn ze nou, maar zucht dit al. Ja, wat heb ik hier in contact te voegen? Dit is gewoon prachtig. Je kunt de platen draaien, je kunt het er als decor bij houden een aantal minuten. Ik zou zeggen, doch er mooi wat je bollen. Het wordt, is mij verteld, hield iets mooier, hield iets spectaculairder. Nou, ik zou zeggen, Geert, sit back, relax en enjoy the show. En dat doen wij dan ook hier vanuit de studio. Komt vast wel goed. Mooi. Goed, dan pakken wij de lijst op. We gaan naar Bouke en Greetje. En die vinden wij op plakje 55, maar alweer een Fries. Alweer een Fries. Heer Godskes, er is weer hier. Alweer een Fries. Zijn mondje maar een kop vast hier. Alweer een Fries. Zijn boerke wat een plomper in. Alweer een Fries, alweer een Fries. Alweer een Fries. Drinkt ons neer de zon en laag. Alweer een Fries. Bollen in het dat maar aan. Alweer een Fries. Hup, soep en grot en brei. Alweer een Fries, alweer een Fries. Jan en Griet kregen weer een ben, dat kon je het lief van Griet wel zien. Stel dat het ook nog een twalling wordt, dan is de ramp net te oorzien. Een stik als tredje niet zo zal, Griet zit van lietse wensjes vol. Afgestuurd al is al 2 keer uit en 20 voel ze echt net mal. Alweer de Fries. Heer Godskes, er is weer hier. Alweer de Fries. Zijn mondje maar een kop vast hier. Alweer de Fries. Zijn boerke wat een klomp erin. Alweer een Fries, alweer een Fries. Alweer een Fries. Drinkt ons niet de zon en laag. Alweer een Fries. Bollen in het dat maar aan. Alweer een Fries. Hup, soep en grot en brei. Alweer een Fries, alweer een Fries. Boot, piek en klooi, kruid wat matje weer mooi. Maar er komt allemaal meer, Else dooi. Die kinderen niet zien van, dat is het slimste nog. Mijn docht, maar wat mijn docht. Als ze van uw nationale slokje bruin, dan worden die leus af verhipte bruin. Diepvries is het wat net besteed, ik weet net hoe het zo zit. Alweer de Fries. Heer Godskes, er is weer hier. Alweer de Fries. Zijn mondje maar een kop vast hier. Alweer de Fries. Zijn boerke wat een klomp erin. Alweer de Fries, alweer een Fries. Alweer de Fries. Drinkt ons niet de zon en laag. Alweer de Fries. Bollen in het dat maar aan. Alweer de Fries. Hup, soep en grot en brei. Alweer de Fries, alweer een Fries. Ze scheppen op voor de slag bij Voice zoals waas. Ze brengen al heel vast een huizen mond haas. Vanmorgen dat hond de lemmertra. Hoe die leeuw moet de smok het net eerst meer aan. En al die verschijnsels hoe een grutte bier. Van al die verhalen is het toch steeds weer. Boodschappen keert ze en meer van dat spul. Dus geen cultuur, dat is flauwekul. Alweer de Fries. Heer Godskes, er is weer hier. Alweer de Fries. Zijn mondje maar een kop vast hier. Alweer de Fries. Zijn boerke wat een klomp erin. Alweer de Fries, alweer een Fries. Alweer de Fries. Drinkt ons niet de zon en laag. Alweer de Fries. Bollen in het dat maar aan. Alweer de Fries. Hup, soep en grot en brei. Alweer de Fries, alweer een Fries. Er werd wel gauw gezongen hoe het heute long, maar van dokken de locaties ik je verstaan. Het volk steeds zong me om de oren duim, als mijn tjont, dat jong ik mooi. Klinkt aan en daver je vier in het rond, die nou de ere of Frieske groen. Alweer de Fries. Heer Godskes, er is weer hier. Alweer de Fries. Zijn mondje maar een kop vast hier. Alweer de Fries. Zijn boerke wat een klomp erin. Alweer een Fries, alweer een Fries.
alweer de vries. Zingt ons niet de zonder maan, alweer de vries. Wollen in het dat maar gaan, alweer de vries. Up soep en krant en rij, alweer de vries, alweer de vries. Hoi! Vaai naar de nummer 1. Omroep Friesland. De Frieske Top 100, nummer 54. Het is lekker waar, ik neem de eerste trein naar Staren. Ik ga je goed een vrije rij, ik neem die zwemklee in mij. Op naar je stroom, het hele mooie stroom bij Staren. Ik maak de rest even goed, daarom nam ik dit besluit. Mijn koelbox die zit vol met lekker eten en drinken. De zware van de wieken liet ik even bezinken. Het waard mij wat te volle, die zware door de holle. Daarom ben ik goed even lekker voort. Het zit er ook zo noffelijk en het wetter is heerlijk. Dat ik altijd werk in, maar dat vind ik net eerlijk. Ik wil nog wel een meidje, de hele dag mijn lijstje. Ik ben goed vrij en dat bevalt mij best. Het zit er zo fijn, hier in die eerste trein staan. Het is nog wel wat betiert, maar ik viel meer lokker en blied. Het is hoe de snij, het zit zo noffelijk in die eerste trein. En ik weet het echt wel zeker, je zin is geen en erg in rij. De eerste trein staan, de eerste trein staan. Je bent de eerste trein staan, de eerste trein staan. Het parasol, een luchtbed en ik riep op slippers. Ik zal haast lekker zwemmen om die voeten hard flippers. Mijn petje op de holle, ik hoeg je net zo volle. Een goed besluit en ging er even uit. Een ijskoekje en een weer een burgje met cola. Lijfje om mijn oren om een dutske te hola. Je wordt je vergeten, het leven door het even. Ben je mij daar en dat bevalt mij best. De keren op wij, in de eerste trein staan. We rieden heel goed voorbij. En we vielen uw strijd. Het is best een heel lang, want ik kom heel bang uit de Westerij. Maar we hebben ook zo willen in die allereerste trein. Maar we hebben ook zo willen in die allereerste trein. De eerste trein staan, de eerste trein staan. Je bent de eerste trein staan, de eerste trein staan. Gaten Bosma en de eerste trein naar Staren op plakje 54. Nou, we zijn net in Staren, we ben ik net op de Westereen. We zijn vol in Akrum en ik weet net als het in de buurt van een televisie bist. Maar op televisie kist de beelden Sjen, op radio kist nou de knal. Ja, maar het is een prachtig gezicht. Geert, bisto ergens daar? Ja, het is fantastisch om te zien. Wat een geweldig vuurwerk hier al. Hoe lang, ik ben even helemaal, hoe lang ben je onderwijs, Herman? Nou ongeveer 8 minuten onderwijs. 8 minuten ben we onderwijs. En ik zei al, het staat er gewoon, het spectaculair. Het is prachtige beelden hier. Het valt net aan om een vuurwerkshow in elkaar te zetten. Maar ik moet zeggen dat die jongens hier een aardige... Zie je zo'n ballen van niet heel precies die dat aardig verstaan van al dit ik het zou zeggen. Want dan was dat met scherp is een geweldig gezicht. Het geknal is op de radio te horen. Ja, en wat wij dan on prachtig vuurwerk zien, een keer op de televisie zelf zitten. Nou, eens even, is dit mooi of is dit net mooi? Het is super mooi. Dit is prachtig, echt weer. Ja, dit is genieten. Ja, dit is genieten, hè? Ja, echt al het naaien dit. Geen je dit verwacht van je dwarsgenoten? Nou, ze kennen wel wat, hè, deze man. Ja, dat is echt net Ze kennen er wat van, hè? Ja, absoluut. Ja, dat is mooi. Echt een mooie vuurwerkshow. Nou, dit is leuk, hè? Fantastisch. Ja. Fantastisch. Dit is een mooie audition om de audition maar te beginnen. Nou, echt wel. Ja. Ging je dit verwachten, zo'n enorme show? Ja. Ja? Ja, het wordt elke keer mooier en beter. Ja. Ja, ze hadden er nog wat extra centjes in omgegooid verkeerd. Ja, dat krijg ik van Herman. Ja. Dat is mooi. Vind je dat leuk? Heel leuk. Heel leuk, hè? Ja. Het zelf ik vuurwerk? Ja. Ja, dat moet vannacht dan toch worden lopen, vind ik. Ja. Ja, voorzichtig, hè? Ja. Tik op mijn vingers. Even tellen, hè? Komt helemaal goed. Nou ja, de Schietstof heeft weer de meeste minder enthousiast. Het wordt hier al hier mooier, dus op iets zit mij te winnen. Als we die hier dan
tak hem hier weer in de sturen. Het boemt wat, het knalt wat. Gezellig, man. Nou ja, daar kunnen we het altijd toe hageert. Dan neem ik gewoon de doppen mee, dan mag het goed komen. We beginnen de laatste minuten in, Femke. Geniet er nog even van de mensen die televisie gaan kijken hier in de studio. En dan varen we erop. Dan gaan we weer verder bij Geert Alex naar heel bijzonder verhaal. Op ziek, maar een bijzonder verhaal in Grauw. Wat dat is, dat zie je hem in het volgende horen. Dadelijk van Geert van Thun in Grauw dus. In het volgende horen van de Frieske Top 100. We hebben nog 1 plaat te gaan dit horen. En dan is er alweer een uur voorbij. Het gaat hier hut. We binnen bedarren bij plakje 53. Ja, en deze man die stiert er ik een prot in hier. En de fans die jaren het vanzelfs al. Dit is de Hoenekopmeesken. En alle woordpieken, ik zou zeggen, verenigt u en jong even mij. Dit is de ouderwetse woordpiek op plakje 53. Ja, ik ried het rode woord, mij de pelen van mijn bier. En ik zie om mama die me een kratte goerig hier. Ik snapte toen nog even van een slokje in een kroeg. Ik had mijn papke die nog een rondje joeg. En toen wie daar onder die wat boos van me heen. Ik kreeg het gevoel dat ik naar de vlakte ging. Overdosis drank, overdosis zwieren check. Ik hou van het leven en het jou niet op je zek. Ik ben er graag nuchter, ik ben lekker smoor. Ik ging naar de kroeg en gedraag me idioot. Jou weer een pot bier en een pak zwieren check. Ik ben een ouderwets gewordpiek en ik hou die op een bek. En ik ried er nog wat verder even naar de Westerrijn. Zoeken in de kerven, nacht het in de streetterrein. Ja, dat gaat in meer raar. Ik zoek altijd een bier en chill met sterke drank. Ha, ik kijk in mijn sfeer. Ik kon hem herinneren en is beter dan mijn leider kan pak. Van die dikke flessen uus. Hij dan een overdosis drank, overdosis zwier en check. Ik hou van het leven en het jou niet op je zet. Ik ben er graag nuchter, ik ben lekker smoor. Ik in naar de kroeg en gedraag me idioot. Jou weer een pot bier en een pak zwier en check. Ik ben een ouderwets gewordpiek en ik hou die op een bek. Want ik ben je van de groen, het plafond dat praat al Jimmy en het likken me net zo. Ja, ik jou vol kas en broekje verstaan, schoon in mijn 120 heel smotor of Friesland. En jou me nog wat meer van dat nieuwere brouwsel, want ik had de volle bloed in mijn alcoholstelsel. Aan een overdosis drank, overdosis zwieren check. Ik hou van het leven en het jou niet op je zek. Ik ben er graag nuchter, ik ben lekker smoor. Ik in naar de kroeg en gedraag me idioot. Jou me een pot bier en een pak zwieren check. Ik ben een ouderwets gewordpiek en ik hou die op een bek. Op waai naar de nummer 1. Omroep Friesland. De Frieske Top 100. Voor bedrijfscommunicatie, datanet. Scootmobiel Friesland wenst het jou een zoen en mobiel 2018. In onze showroom in Sydney vinden jou een rom assortiment van luxe en comfortabele scootmobiel. Voor bedrijfscommunicatie, datanetwerken, wifi en camerasystemen stenen wij van Faber Telecom en Data en in het nieuwe jaar bij graag van jou kleer. Een noffelijk en zo'n 2018 te wensen. Wierda en Partners Vermogensbeheer in Assen bedankt al haar klanten voor het vertrouwen het afgelopen jaar. En wenst iedereen een gezond en gelukkig 2018. Goeie voornemens voor het nieuwe jaar? Verhoring van bank misschien? Stap oor naar Regiobank in 2018. Open je rekening bij een regiobank bij jou in de buurt. Binnen jou de Wally Koek en Ekkelzijt. Dan niet naar hier, maar wel lekker onder de Molkwaarder Koeken. Alle meewerkers van Molkwaarder Koeken willen jou een prachtig, gelukkig, maar vooral zoen naar hier te wensen. Molkwaarder Koeken, elke dag een feest. Vreemd eigenlijk. Dat we de hele dag door bijna verslaafd op alle apps blijven klikken. Terwijl een klik met elkaar zoveel leuker is. Hé, moeten jullie niet even afklikken? Ja, zo kan het ook. Drukkerij van der Eems.
belutsen, vuur, nieuwsgierig en drive. En in 2018 stigen wij graag weer voor jou klaar. Ben ook bewust met meer MB's. Nu mijn Bensim Only met tijdelijk 1500 MB internet en 300 minuten of sms'jes voor maar €9 per maand. Kijk op ben.nl. Caress Box Springs. Het mooiste sieraad voor je slaapkamer is heerlijk slapen. Je geeft jezelf al een Caress Box Spring cadeau vanaf €995. Bepaalt mijn blaas mijn outfit? Dankzij Tena? Echt niet. De nieuwe Tena Lady Discreet. Nu met Microprotex technologie. Bijzonder zeker en discreet. Je kunt dragen wat je zelf wil. Tena. Blijf jezelf. Nu model Wendy's Choice van Caress. Elektrisch verstelbaar voor €1995. Ameloon, jouw beste voornemen van 2018. Vakantiepark Klein Vaarwater wees het al haar gasten een schitterend, inspirerend en dwarsem najaar. Woonzorg Nederland wees het haar hierders in 2018 een soort wenplezier. Mijn Woonzorg Nederland, noffelijk wij in Friesland. Joen en vannacht een hudde wien. Maar joen en vannacht ik winstitten. In krijgt 6, in krijgt zo'n meer de provincie, in krijgt 8 in de kustgebieden. En er komen nog pittige buien. Ik zet het op mijn rietje. Joen, misschien eerst nog wel even een wat langere droogwaarperiode. Maar het waait stevig. En dan terug naar vannacht. Ik roen de inwisseling, dan binnen de buien. Buien, me kon ze op tongen, me kon ze op winstitten. Soms ik even flink wat ruim. En de temperaturen liggen vannacht om de bij de 6 graden heen. Nou, de wind uit het zuidwesten waait krachtig of hut in het kustenwaardgebied. Krijgt 6, misschien wel de krijgt zo'n. En meer de provincie is het een beetje rustiger. Maar die waarschuwing voor windstitten, die bloedt. Dan morgen, nee is daar. Het zucht er al je beter uit. De zinnen komt weer eens even weer om. Een paar buien, een paar pittige buien. De temperaturen zijn om de beide 8 graden heen. En de wind die komt uit het zuiden waait, zuid-zuidwest. En die is matig, want vrij krachtig. En we moeten morgen maar weer even in het najaar zien. Wind trekt aan tot vrij krachtig aan zee, hard of stormachtig met kans op zware windstoten. Dit was het NOS Journaal. Koepering Stoodien, die is daar terug. Best thuis, best ont kabit zitten, best ergens ont wallykoeken bakken. Lid het even wit en stuur even een bericht en een foto via de Omroep-app naar u sta. Kist ik mailen naar top100@omroepfriesland.nl. Via de Omroep-app of top100@omroepfriesland.nl. Stel dat nou dus, dan zwagen wij hier in de studio voor de muziek. We zijn daarbij plak 52 en er zit een plaat op uit Simmer 2000. Wierda en Partners Vermogensbeheer in Assen bedankt al haar klanten voor het vertrouwen het afgelopen jaar. En wenst iedereen een gezond en gelukkig 2018. Goed nieuws voor alle buiskluisteraars. Bij Kanaal Digitaal ontvang je meer dan 400 zenders, waarvan 60 in HD. Met gratis Europese topfilms on demand. En met de Kanaal Digitaal TV-app kijk je waar en wanneer je maar wilt. Het basis HD-pakket is er al vanaf €22,95 per maand. Kijk op kanaaldigitaal.nl. Kanaal Digitaal. Ontdek iets bijzonders. Voortaan krijgt u uw aanslag voor waterschapsbelastingen van het Noordelijk Belastingkantoor. Een nieuwe organisatie die belastingen heft en int voor Wetterskip Friesland en de andere 2 noordelijke waterschappen. De naam Hefpunt verdwijnt. Voor u verandert er eigenlijk niets. Alleen een andere naam op de envelop. Alle lopende zaken en afspraken die u had gaan automatisch mee. U kunt het allemaal teruglezen op noordelijkbelastingkantoor.nl. Woonzorg Nederland wees het haar hierders in 2018 een soort wenplezier. Mijn Woonzorg Nederland, noffelijk wij in Friesland. Goeie voornemens voor dat najaar. Verhoring van bank misschien. Stap oor naar regiobank in 2018. Open je rekening bij een regiobank bij jou in de buurt. De Frieske Top 100. Rond middernacht. De 100 grootste Frieske hits. De Frieske Top 100. Femke de Wallen.
Ik ben Siep van de Ploeg. En vanzelfs haak ik naar de Frieske Top 100 bij Omroep Friesland. Nummer 52. dat ik geen vuur meer in mij hield. Waar wie de stem die in mij zei dat ik mijn droom vergeten wie. En de dagen gaan voorbij en ik leef maar de dag, want ik hoefde net te weten van de morgen. Zat dicht bij mij, mijn hele leven wie ik bij mij, toch spier in denken vier van mij. Ik ga alles doen, ik ga wie ohne het lot verbonden, bij geen elsus eigen waar. Maar bij alles wat ik deed, wat ik in mijn handen hield, verrode blinkend goud in enkel zon. De dromen die ik droomde werden mij de tijd vervlogen. Laat mij vrij om nou te vliegen, laat mij vliegen in een rij. Ik heb een jaren feestjes en ik vloog zo vier te keer, want ik ken nou eindelijk wezen wat ik ben. Maar die jaren rekken wij en de tijd die naam is mij. En wij hoefden net te wachten op een morgen. De dromen die ik droomde werden mij de tijd vervlogen. Laat mij vrij om nou te vliegen, laat mij vliegen in de rij. Ik heb een jaren
toverplakjes zakken in de Frieske Top 100 van 2000 Waat ik bin van De Kast en Maaike Schuurmans. Omroep Friesland, de Frieske Top 100. Ja, intussen is het stikdonker. Het is 10 uur 6. We zijn intussen joen, dus ik zou zeggen een hele goeie joen. En welkom bij de Frieske Top 100 van 2000 We binnen haast op een helte, maar de list wil dat zeggen, want we binnen haast bij plak 50. En dan hebben we de hele jongen nog uittellen en nummer 1. Dat docht Diana de Groot, Joen Tjintolven. En dan is er zelfs de grote vraag, welke plaats staat op nummer 1? Zou dat toch weer Gurbe Douwstra wezen? Maar de Cliffs of More, of is het een orenplaat? Nou, ik zou zeggen, blauw harkje en dan komt ze erachter. Ik krijg een berichtje binnen van Mets en Annie uit Wierm. Wij wensen u Ronald in Australië een gelukkig naïerta. Ik denk dat die al in naïer zit, Ronald. Want in Australië is het nevens mij al 2018. Nou, Ronald, zeg het naïer. Happy New Year van de familie Bosma uit Toppen 12. Proost op een zoen 2018 van Rienk Sietse en Jildau. En Hendrik Westra die zit hier te geniertje van de Top 100 Elsenie en een lokkig naïer Taweenske. En vanuit Boelenslaan wensen wij iedereen een fijne laatste avond van 2017. En heel veel geluk en liefde in 2018. Van Tjitte, Monique, Tjitte Jaap, Angela en Redmar. Nou, daar sluit ik mij volslijn bij oormeesken. Een protte leefde, zoens en gelok. Dat zou mooi wezen. Berichten en foto's kunnen vanzelfs naar de Omroep-app. Kies gewoon op de Omroep-app, kies gewoon openen of downloaden als die nog net haast. Kun vergezen op die telefoon of die tablet. En via die app kiest er dan een berichtje naar je stad sturen. Daar rechtsbovenin staat zijn icoontje, appje. Dat klikt door en dan komt het helemaal goed. Ken ik via e-mail top100@omroepfriesland.nl. Lid even witte west. Maar toch wat komende uren. Nou, Geert van Tun die is op paard. Die is onderwijs vanuit Akrum naar Grauw. Voor een heel bijzonder verhaal. Want dat verhaal is dat juist dadelijk zelfs uit de moeder van Geert van Tun. En vanzelfs ik muziek. We zijn bedarren bij Jen 50 en ik zei het al. We hier krijgt al de cover van deze plaat. Maar het origineel dat ziet er ik al om te komen. Ik heb het op Briekenbeck en Strit Lizzer. De Frieske Top 100. Je laat min op dik op knibbels, ik wist net wat ik zei. Een mooi bos hier rond jou bij de rij. Het kwam dwars erom heen, doe ik dat zo bezij. En ik zei, hey, stridlizzer, lis die klinkers nodig stil. Klap je mij die rubberhammertje in mijn warme vel. Ja, hey, stridlizzer, lis die klinkers nodig stil. Klap je maar die rubberhammertje in mijn warme vel. 1, 2, 3 en 4.
De 100 grootste Frieske hits. Omroep Friesland. De Frieske Top 100. Nummer 50. Ik viel, ik maat weer om naar oude leien. Mijn teen, ze loeket mij naar mijn bette groen. En de jochten gongen uit in oude leien. Op de dij dat ik het waar uitroem. Ik had bezocht de wijnje op oren plakken. Maar ik voelde mij dus niet thuis. En de jochten gongen uit in oude leien. Ik zocht ze weg, zij lieten mij naar huis. Het leven dat wie goed in oude leien. De mensen die ik koe, ik haat ze mist. En de jochten gongen uit in oude leien. Ja, oude leien. Ik blijf voor goed hierin. Ik ben waarom in oude leien. Waarom in oude leien. Waarom in oude leien. Waarom oude leien. Die foto of bericht ik ben de Frieske Top 100 op radio, televisie, internet. Zorg je dat de app van Omroep Friesland op die telefoon hast. Hij is vergees voor Android of iPhone. Start de app Klik op appke en stuur die foto of bericht en voor als het wist op radio. en tv. Zo zocht zelfs duim heeg. Vol zij draagt mij alle vogels mij. Doe je stemmen nu te steeg. Maar ze zei ze net was jaren was. Want dat liet ze het. Wat het liefst nog deze dag. Uit de stad mij de vogels mij. Als zij slipt is hij de weg. Aha, in zijn dromen neemt de wien hem mij. Zocht hij als hij van weg. Aha, als hij hier is hij vogelvrij. De vangste visken nu te sleep. We maken voor de 16, 9 uur. Fjouwer oeren zijdest niet. Ik wil je blauwe zijde sta besluit. Want dat liet ze het. Oh, het les nog deze dag. Uit de stad en mij de vogels mij. Aha, als hij slipt is hij de weg. Aha, in zijn dromen neemt de wien hem mij. Zocht hij als hij van weg. Aha, als hij hier is hij vogelvrij. Als hij slipt is hij de weg. Aha, in zijn dromen neemt de wien hem.
slipt is hij de weg. In zijn blimmen in de wien hem maar. Zocht hij als je verder bent. Als hij hier is hij vogelvrij. Ja, als hij hier is hij vogelvrij. Twarres en vogelvrij vonden we op plakje 49 in de Frieske Top 100 van 2000. En daarvoor nog René Soethout. Maar de lei op plak 50. En dat betekent dat wij oer de helte binnen van de Frieske Top 100 om 8 minuten voor 11 uur. Een mooi moment, wel eens een mooi op schema. Op Wainai, die nummer 1 zou vlak voor tolvoeren. Letter van een jongen, maar Diana de Groot hier in de studio. Dan komen we erachter welke plaat op nummer 1 zit dit hier. Wordt het Gurbe of wordt het een orenplaat? Dat is de vraag vanzelfs. Maar het is al lang net zo vier. We hebben nog volle te dwan. Want ik ben nou zo stadig gewoon toch echt wel benijd wat er toch in grauw onder de hand is. Geert van Tun, want dat best in grauw, hè? Ik ben in Grauw, Femke. En als televisieshows, dat is juist het mooi. Maar wij binnen bij de Treemter. Dat is nou een grand café. Dat weer vroeger de discotheek. Hadden ze daar ooit net een keer dat bellenblazen gedoog uitvoeren om op te dansen. Dat weet ik veel. Nou ja, zoiets. Maar er is wat bijzonders aan de hand in de Treemter. Daar speelt een orkest. Dat orkest dat is Butterfly. En Butterfly speelt al voor de 18e keer hier in de Treemter op Artis Day. Dat mag je dus maar jochte reden een traditie nemen. Maar er zit nog een aspect aan dat verhaal. Siska Buiter is de zangeres van Butterfly. En de broer van Siska, dat is Johan. En wij kennen Johan al jaar in Friesland wel, en we toch hoe het Fries amusement hebben als Johanna. Maar Johnny de Vries en Johanna, die hij een vrouw van een duo. En voordat Butterfly hier dus 18 keer achter elkaar optreden had, zie je het hier jarenlang in ditzelfde etablissement Johnny en Johanna te spelen. Het is een wonderbaarlijk verhaal. En we dachten, daar maar we hinnen. En we willen weten hoe het publiek dit seizoen beleeft. Nou, kom maar mooi, want ik heb het idee dat het aardig druk is. En we zullen dat zien. We komen alles zullen wel beslaan, denk ik. Die bril wel in alle gevallen. Ik maar eigenlijk op het paf. Maar ik heb een doekje voor de camera. Ja, we hebben een doekje voor de camera. Dit is... dan komen we terug de hal. Ja, ik zeg helemaal niks meer. Ik doe de bril gewoon wel op. Herman die heeft nog wat beeldleuk. Heerlijke chaos, jongen, hier in Treemter. Maar echt al, die is jongens weer prachtig mooi. Ja, dit gaat net helemaal goed. Geert die bleef een beetje jekjen. Ik weet net als het mij nog yes, Geert. Maar het is een drama. Wij komen straks wel even bij Geert weer om. Want dit kunnen we de lustra's net over. Sorry Geert. Maar ja, daar bist weer. Ja, daar bist er nog. Het komt er al een keer op de hel als zijn camera iets te dicht in de buurt. Nee, dit is echt te slecht. Wij komen straks even bij Geert waarom. Het is wel heel schande. Want het is wel leuk bij zo zelfs om die trein even van binnen te zien. Maar het is te slecht. En we jaren Geert gewoon net. Asus dus waarom bij Geert. Pakken wij de list op. En wij binnen daar bij plak 48. Maar Romy en AV Maria in de Frieske Top 100 van 2000 en Santje om 5 van Jelveson. Wiels het korsje. Ave Maria, zong ik maar heel mijn hart. Denk aan mijn liefste, heeg in de hemel. Oh, is maar je, ja, dicht bij mij. Wil ze koosjont, halleluja. Zong ik mij heel mijn hart. Kom we weer om, dan flip ik die neer weg in. Oh, dat is het antwoord op
op een antwoord. Als het wederomkomst bij mij. Maar du bloos fjord, maar kost nog steeds van mij. Oh, mijn schat, ik ken het zonder die. Wins het korsjont, Ave Maria, zong ik mij, maar hier niet. Denk aan die liefste, heet in de hemel. Oh, wie is maar je, ja, je, dicht bij mij. Op waai naar de nummer 1. Omroep Friesland. De Frieske Top 100. Friesland, do libbest als een hert. Geen dag dat ik net even aan die denk. Er baant een vuur in mij, een levenslang verlet. Dat te roeken, dat te zien in taal te jaren. Mijn beeld van die is nog net scheren in wiede luften. De zinnen hoe het waait, hoe de plaatsen in het bemmeskaat. De oude toer, die tolve oren slacht. De vier loeden in de stille nacht. Friesland, do libbest in mijn hart. Al ben ik weer van die, vergeet mij net. Friesland, vergeet mij net. Ben ik waarom, dan vind ik op het daarste paden. Als ik erom is, stiert de vlaggen op het doel. ben ik waarom, dan stiert het te pronken. Als ik waarom ben, geht het nice als de view. Ben ik waarom, dan zoek ik al mijn oude vrienden. Als ik waarom ben, rent het leven uit de hand. Ben ik waarom, dan moet ik feesten vieren. Als ik waarom ben, leidt het heel weer op het lot. Friesland, do libbest in mijn hart. Geen dag dat ik net even aan die denk. Er baant een vuur in mij, een levenslang verlet. Die te roeken, die te sjen, die taal te jaren. Mijn beeld van die is nog net schouwscheren. De wiede loften, de zinnen hoe het waard. Boerenplaatsen in het bemmeskaat. De oude toer, die tolve oren slacht. Vier loeden in de stille nacht. Friesland, do libbest in mijn hart. Oh, ben ik weer van die, vergeet mij net. Friesland, vergeet mij net. Ben ik waarom, dan vind ik op het daarste paden. Als ik erom ben, stiert de vlaggen op het doel. ben ik waarom, dan stiert het te pronken. Als ik waarom ben,
ik waarom. Over plakjes omheen gingen Ries Gratema, Pieter Wilkes, Maaike Schuurmans en de kast. Vanzelfs in de Frieske Top 100 op plak zo'n 40 simmer 2000. 3 minuten nu jelve zo'n is het. Hast al een berichtje naar u stuurt? Dat kan namelijk via de Omroep-app. En als die Omroep-app nog net hast, dan kun je hem heel makkelijk delhelje in de App Store of in Google Play of welke store als dan ik maar hast op die telefoon of die tablet. En als je hem dan een keer op die telefoon tablet hast, dan hoest hem eigenlijk al in een maand te openen. En dan rechtsboven in vies dat icoontje appje, kist onklikken, kist een foto naar je sturen, kist een heel verhaal naar je appen. En dan komt het helemaal goed en dan komt die foto uiteindelijk in beeld bij Omroep Friesland televisie. En dan kist hij zelfs dus waarom zien op de televisie. Kist ik een mailtje sturen van een lange bericht. top100@omroepfriesland.nl. En we krijgen ik wil wat berichtjes binnen, ja, voor alle familie en kennissen uit Friesland vanuit het Twentse Borne. Een gezond 2018 gewenst. Volle lok en seinen in het najaar 2018. Jee, hartje, groetjes. Femke van der Molen uit Oosterhouwen. Oud en nieuw in het ziekenhuis. Onze lieve Hidde met een virus opgenomen in het ziekenhuis. Trotse memmy. Nou, maar een hele protte betterskip voor Hidde. En ik hoop dat hij de gauw bij boppen opkomt. Want dat is net leuk om het najaar zo te beginnen. Sterkte ermee. Lokkig najaar vanuit het Stoppe God van Jesper. Uit Portugal krijgen we de groetnis van Nico en Sjoukje en Johan en Sjoukje. En een bloeiend 2018 Taweenske grootvol cultuur trog wieken. Hoe ik Oudjaarsdag doorkom? Nou, vanochtend de hond naar werk gebracht. Kennis Vasco vuurwerkvrij. Kennel Vasco vuurwerkvrij omdat hij zo bang is. Och ja, die ere maar hoentjes en katten die ben spookbenauwd van het vuurwerk. En ik hang de hele middag al zeer moe en erg snotterig op de bank. Ik wens iedereen een gezond 2018. Groeten van Wiepie. Nou, Wiepie, ik daar net minder, want zat jaren is de zoen. Ze kellet het even wat verder hield. Dus ik hoop dat ze de gauw weer boppen op is. En dat is 2018 weer zoen en vol vuur te meer te gaan kist. Goed, straks hebben wij weer contact met Grauw. Maar Geert van Toen had de verbinding het weer wat talit. Want dat kellet wat zwier in de treemter in Grauw. Maar net treuren, hè, want wij zullen die verbinding zo gauw mogelijk herstellen. En dan komen we vanzelfs heel gauw weer om bij Geert van Toen. Ondertussen ben we bedaren op plak 46. En daar zit Gerrit Breteler. De 100 grootste Frieske hits. Kiezen terugdij. Omroep Friesland. De Frieske Top 100. Omroep Friesland. Als het jou wil is, door geen taal meer hier. En mijn stem stil is, zoals het jet iets weer. Dan zal ik zwaaien, zodat het stil is. Een wink zal ik kraaien, als het jou wil is. Als het jouw hoorn is, de wie ziet nou van het vertwarke stroon is, dan zong ik van jou hoe het vertwarke stroon is. Het lied op het tongen, als het jou wil is, laat mij dan zongen. En als het wat weer is en stemmen verstommen, als jubelend blier is, laat de vloot maar komen. En als het dan stil is en doel is de ziel, als het jou wil is, mij tjus hiel. En als het
het dan stil is en dol is de ziel. Als het jouw wil is, mij tjus hiel. En ren mij us mij en houd us vast. Scoor us erbij in het licht op het last. Het versplinterend licht dat verpletterend stil is. Wat hem wantied bracht, als het jouw wil is. Gerrit Breteler. En als het jouw wil is. In de Frieske Top 100 op plakje 46. Het is 20 minuten voor zonweden. We zijn al heel in de sfeer. Al het goeds in 2018 en haar volle willen met de super Frieske Top 100. Nou, dankjewel. Berichtje krijgen we binnen via de Omroep-app. En we krijgen de groetnis uit Naarden van Jip. We gaan alle moeilijke puzzels in 2018 samen oplossen. Toch, Paken? Dat zei het Jip. Galema hier in Bolzwart wenst iedereen een gezond 2018 en de groetjes. En voor iedereen een gezond 2018 van Thomas en Pietrix Laanstra uit Emmeloord. Gelukkig en een sportief 2018 van groeten van Marta, Rijn, Jasmijn en Jannik. Of Janniek. Ik had het lastig om die naam uit te spreken. Jannik of Janniek, hoe dan ook. Ik zou zeggen, alle gelok en sportiviteit waarom. Voor het komende jaar. En ook is ik een berichtje naar huis sturen via de Omroep-app of via top100.omroepfriesland.nl. Ik zal even waarom blikken naar Arne Tiesdy. Door hier een mooi doel stelt. Jan-Dirk de Haan en ik en alle mensen die daar werken hier bij Omroep Friesland. Wij wonen namelijk zo'n 30.500 stemmen binnenheljen voor deze Frieske Top 100. En het wie best wel even een doel, want het wie wel wat heeg grepen, maar uiteindelijk gaan we het opredden. Mij ek troch dij. Dus ik wil dij ik tiege tankje voor het stemmen, want daar ben we hartstikke wies mij. Mij tank on dij kunnen we deze list bij Maatje en dat doen wij alle hier mijn hele protte willen. Dus wil ik daar heel graag voor bedanken, voor die stem. En blauw dat vooral ik dan, hè? Dat vinden we hartstikke mooi. Goed, die Frieske Top 100, de meer dan de helft hebben we nou intussen gehad. We gaan staan gewoon op wij naar de nummer 1. Straks om zo'n uur dan neemt Harm Wijstra het stokje van mijn oer. Die zit je dan tot 9 uur. En dan vanaf 9 uur dan geven we op wij naar 12 uur met Diana de Groot hier in de studio. En dan maak je er een knalend uiteinde van. Mij help van Dijven zelfs. Want blauw maar komen maar die berichtjes via de Omroep-app. We ben ik nog heel tijd wandelen om de verbinding maar Geert weer waarom te brengen. Daar wordt heel hard om werken en dat komt goed. Dat verzeker ik bij deze nou al. Zullen we dan maar gauw weer trooien? Want we zijn daar bij 44. En daar zit Jaap Lauwers. Maar dat alleraardigste plaatsje. Oer de memmen bij het stek. We kunnen ons al hier wel iets bij voorstellen. Net met de watsen in een riegen. Maar ik mis geen hikkers liegen. Die tijd is voorbij. En west is west. In mijn dromen en gedachten. Riegen vrolijk ondaandrachten. Ja, als ik dromen ken, ben ik op mijn best. Oh, wat weer het mooie tieren, vol verlangen, vol verliezen. Ik ken er nog op tarren, elke dag. Maar die tijd komt net weer om. Ach, wat kan het mij verdommen, die hoort is nou en ik beleef je het opnieuw. Als ik de pijn en squallen breng, zo ik ze stream daar in een kring. Dat ben de memmen bij het stek. Vaak nog jong en soms nog krees, voor het praten meestal hees. Dat ben de memmen bij het stek. Weer ik ken er niet ontwaan, maar door komt mij heel spontaan. Ik heb dus al leerde en een ondacht geen gebrek. Maar ik krijg flinters in mijn lief, bij het jen van zo'n mooi wief. Dat ben de memmen bij het stek. Dan wat die zich in alle, breng ik naast mijn ben en squallen. Liet zegen en ik had het sliep naar huis.
Stroom maar, geef maar heen, jongen. Lekker jatje en mooi jongen. Doe die best, een brood en willen en een tuut. Dan komt zij wat dichterbij. Is de favoriet van mij. Wat is ze mooi en zo hoors als die oren. Ik zong voor haar mijn hoogste lied. Een lied dat stiert, een lied dat stiert. Het is net moeilijk om bij haar een hit te scoren. Als ik de pijn en squallen breng, zo ik ze steen daar in een kring. Dat ben de memmen bij het stek. Vaak nog jong en soms nog krees. En van het praten altijd hees. Dat ben de memmen bij het stek. Weer ik ken het niet ontwaan, waardoor het ook bij heel spontaan. Ik heb dus al leefde en een aandacht geen gebrek. Maar ik krijg glinten in mijn lief, bij het jam van zo'n mooi lief. Dan ben je memmen bij het stek. Stekje romantiek, en naar je leefde op fysiek. Ach, dat zult zo vaak net rennen, dat binnen dingen die net kennen. Maar het jouwt het leven wel wat kleur. Want die gas geeft een heel soort meisken, heb ik mijn stille weesken. Op deze wijze bereik ik mij de sleur. Dan zei ze, draai maar lekker terug. Denk soms dat ik het net zoek. Leer mij dit spul, ik hoor het mij die delen. Ongeluk zit in een hollen, fantasie haast nooit te vollen. Je bij het squallenstek, ze wijs nooit vervelen. Als ik de pijn en squallen breng, zoek ik ze steen daar in een kring. Dat ben de memmen bij het stek. Vaak nog jong en soms nog krees. En van het praten altijd hees. Dat ben de memmen bij het stek. Oh, ik ken er niet ontwaan, waardoor het ook bij heel spontaan. Ik heb u zo leerde en een aandacht geen gebrek. Maar ik krijg flinters in mijn lief, bij het jam van zo'n mooi wief. Dat ben de memmen bij het stek. Dat ben de memmen bij het stek. Dat ben de memmen zonder remmen bij het stek. Jaap Lauwers en de memmen bij het stek. Nou, het is slaggen, hè. Er is even heel hard werken, maar eindelijk hebben we toch weer verbinding met Geert. Geert, wat fijn dat is de best. Ja, dat is op mezelf geweldig, maar ik ben net op het plak waar ik graag werd. Dat is namelijk binnenin de Trainter in Grauwwet. Dat orkest Butterfly zit te spelen. De tent werkelijk helemaal op een kop had. Die tent is ik al aan vol. Dus ik koos ik net van het podium aan rukken. Dat de weer nog van zo'n voor elkaar te krijgen. Maar ik heb hem al verteld dat het een tamelijk grote traditie is. Cor Veenstra, hij is van de Trainter. Wist je dat? 18 jaar lang Butterfly? Nee, dat is mij net bekend. Net zo vaak. Nee, nou, dan moest je even opletten, want nou moest even naar wat zeggen. Wie hebben we daar? Wie hebben we daar, jongens? Ik kan wel janken van vreugde. Dat is Siska. Ik kom even tussen je staan. Dat is Siska. En Siska is dus de zangeres van Butterfly. Het alle die van het podium al rukt. Ja, klopt helemaal. Behoorlijk. En het ging ongeveer als volgt. En we hebben een worst. Ja. En weg wie is er geweest. Zo ging het ongeveer. Zoiets, ja, klopt. Wij hier in het verhaal, Siska, ik moet even tegen die horen hebben. Ja. Cor wist het net, maar je speelt hier voor de 18e keer. Dat wist hij wel, hè? Ja, klopt helemaal. Het 18e jaar, maar net alleen nog het 18e jaar, maar mijn broer had hier voor mij zitten. Juist.
En die had hier joggen hier spelen. En toen had hij eens Joen na die tijd wie hij bij mij thuis. En toen zei hij, het is zo mooi sis. Volgend jaar zit ik voor 10e jaar in de Treemter. Nou, dat was wat, hè? Ja. Helemaal blij en trots. Nou ja, toen is hij ziek geworden en voordat het volgend jaar december was, is hij dus overleden. Ja, en hij wie met toen direct oernaam, Siska. Ja, toen werd ik bel door Kees. Dat was toen in de titel eigenaar van van hier. En die zei weer het stokje overnemen. Nou, en 18 jaar later staat de oude mens hier nog steeds, hè? De oude mens ziet er nou fantastisch uit. Er is helemaal niks mis mee. Maar wat een verhaal, hè? En dan moet het misschien nog even goed zeggen, want die broer, dat wie Johan. Ja. Johan Buiter, wij kennen hem al hier als Johanna. Johanna, klopt helemaal. En Johnny, Johanna en Sjoukje was toen in de titel een trio, die waren al vaker voor als, nou ja, niet als wij, maar als menig Fries artiest, zeg maar. Elk weekend fut en cd's en weet ik het allemaal maken. En op een gegeven moment werd hij wat ouder en dan zei hij wel, ik had er net zo volle zin meer in. Dat had ik nooit, hè? Nee, hè? Nee, ik wil altijd terug. Want dat weer de volgende vraag wel, Siska. Ja. Dan heb je hier 18 jaar staan. Ja. Dan zit een leven lang ik in de muziek. Ja. Krijg je er nooit genoeg van? Nou, nee, eigenlijk niet. Nee, dat zie ik sinds een volgend jaar word ik 60. Erg, hè? Maar in ieder geval, dan ging ik nog steeds terug, zolang als mijn gezondheid ertoe liet, zeg maar. En dat is alles wat je nodig hebt versteld. Maar het feest, en vooral hier in de Treemter, is voor mij net altijd alleen nog mijn feest, maar ook van mijn broer. Ja, nee, dat ik heel wies mij. Ja, nee, dat begrijp ik, want het is een bijzonder verhaal. En Mel is er ook. Want ja, hier zijn er ook weer een paar, hè, dat moeten dan mensen, we vertellen alles, we houden. En dat is Sjouke. En Sjouke je er dus eigenlijk net bij. Nou, ja, wij hier te Mel, een bijzonder verhaal hier in de Treemter voor het 18e jaar. Ja, dat is ontzettend, dat is niet te geloven. Ja. Nee. En hoe gaat dat, jongens? Je komt hier, je bent straks kleren om een oren zelf wat zien. En dan zei het Cor, tak hem hier weer. Ja, dat is een ouderwets. Nou, dat heeft eigenlijk nog een ander verhaal. Dat komt een beetje door Kees, denk ik. Die heeft 2 jaar tegen me zei, Siska, zolang als jij zingen kan, dan speel je hier in de Treemter op Houtjesmiddag. Dus zit toch vast, Cor? Ja, ik zit er vast. Levenslang contract. Levenslang contract, ja. Ja, zolang als het goed gaat, hè? En ik had het bij Sisko over, zij had haar leeftijd verklapt. Ik zal hem niet herhalen, Melle, maar nee, doe ik niet. Maar ze wil trog. Ze wil het ophouden. Nee, maar ik weet niet hoe oud ze is. Dat heeft ze me nog nooit verteld. Nee, dat wist dan natuurlijk dat weet ik niet. Nee, want dan ben je een stuk jonger. Ja, ik ben een stuk jonger. Ja, nee, dat snap ik dan ook wel weer. Ja, zeker. Ja. Maar toch, dat Butterfly, je bent misschien wel het enige echte stemmingsorkest van deze provincie, heb ik mij eens betoond. Ja, een beetje wel. Ja, dat is er niet zoveel meer. Er is niks meer roeren, hè? Nee, niks meer roeren. Nee, Wico's binnen. Jouke het bij Lees spelen, dat die er nog een feestband. De Vico's binnen net meer. De hitsingers komen er wat om. Daar ben nog wel aardig de Suskes zijn nog. Die doen ook Suskes een beetje in ons jaren, zeg maar. Ja. Hier binnen het stemmingsorkest, wat een stemmingsorkest wordt wijze van Creedence Clearwater Revival tot Anneke Dalma. Ja, en het allerbelangrijkste aan het eind vanavond is feest. Juist, staat de boel op En de daar kop. gaat het om. Ja, dat vind ik nog steeds mooi. En ik spring nog net zo hard met. Ja, dat zou ik de zeggen. De volgende dag denk ik wel eens van, wat hek nou daar? Doet het zeer dan? Heel soms wel. Ja, prachtig. Nou, maar wij zijn ook nog steeds verschrikkelijk dankbaar dat we hier altijd nog uitnodigd werden elk jaar weer. Hè? Ja, we hebben een gouden plekje al jaren en daar ben we heel dankbaar met. Nou ja, Sjoerd, dat is toch een feest natuurlijk. Het is wel feest, hè? Het is alle jaren weer raak, hè? Elke keer weer raak, ja. En vannacht weer, valt het op. Vannacht weer, hè? Ja, vannacht weer. Want je bent even dicht van jou, wat zie je tot jou weer en hoppakee. En dan gaan we terug tot de moedershuis, ja. Daar worden wij te oud voor. Dat doe je niet meer, Melle. Dat helpt toch net? Dat halen we niet. Maar morgenmiddag om 5 uur zitten wij weer fris en fruitig in de kantenlanden in Tietjerk voor 10 jaar. Ja, Tietjerk, ja. Oké. Nou ja, ik vind, het plaatsje alleen al. Jongens, zorg er nog goed bij. Ik zeg altijd nog, het enige echte stemmingsorkest, ik maar de historie die ze mij hebben meedragen. Zeker hier in de Treemter, nou bij Cor, daarvoor bij Kees. Het is een bijzonder verhaal dat er altijd maar trok gaat. Ja, dat is toch eigenlijk wel Friesland, hè? En dan hebben we het nog net eens gewoon over de nummer, wat is het, Melle? 36, hè? Op 36, hè? Femke, dan hebben we het nog net eens gewoon over de nummer 36 van de Friese Top 100. Maar die zit al net meer rijden, denk ik, die nog volgens zullen draaien. Maar zeg maar even wat er zit, ja? Zeg maar even wat er zit. Ik heb het schoen, Geert. Ik heb het schoen. Daar zit Butterfly inderdaad, maar de aren uitschelpen. Geert, dankjewel. En doe ook een goed uiteinde, hè? Oké. Ja, voor je een hele mooie ierwiksel, Femke. Dankjewel, Geert. Ja, Geert die is vrij. Die mij nou ik Ortenij vieren. En dan neemt Erik Enema Azes het stokje van hem oer. En dadelijk zit hier, ik ben een oorpresentator, Harm Wijstra. Hij is hier al, maar ik praat Azes nog even met hem. Want we maken nog één plaatsje draaien.
En er zitten ook gewoon mensen die zitten me al te stalken van wanneer komt hij nou? Want deze plaat is naai in de Frieske Top 100. Het is een traditie bij Friesland Youth dat bekende artiesten een orenplaat doggen van een bekende Frieske artiest uit de top 100. En die bouwen ze dan een beetje om. Nou, de ene artiest die is wat extremer als de oren. En zo weer daar een paar weken in een Frederik de Zwetser die een volslijn orenversie maken van Vangrails Libben naar de Leefde. Nou, dat was Sam daverend succes. Dat ding zit gewoon op 44 in de Frieske Top 100. Ongelooflijk. Frederik de Zwetser en Libben naar de Leefde. Some say dat is een morgen van hier en mee. Op dat shit van leerde en het lijkt me naar dit. Dus zo een keer dat ik van binnen op mijn dos kan be. En zo mijn goal en schrijven, dan is dat voorbij. Maar ze even vergeten is veel te door dat ik raad dat ik niet mis. Ik zal leven naar de liefde, nee dat kan ik echt niet doen. Als het hart van pijn brek ik in, de twijfel altijd doen. Solo! Ik word van een morgen van bitterheid. Ze stoten pannen aan, dat ze door mij net bekist. Keer het naar om, dat ik mijn ziel en mijn zalig dealen was mijn vrouw. Recht door Zee heette het Fries Ziekenfonds dat in 1815 werd opgericht en met vele schouders de lasten van enkele droeg. Samen zorgden we er toen al voor dat iedereen verzekerd was van goede gezondheidszorg. Ruim 200 jaar later doen we dit nog steeds en meer. Met lokale initiatieven die je helpen gezond te blijven. Met hulp die de pijn verzacht als dat nodig is. En zorg die je zo snel mogelijk weer op de been helpt. Dichtbij en toegankelijk. Samen met zorgaanbieders, werkgevers en iedereen die zich net als wij inzet voor goede zorg en gezonde leven. Voor jou, maar vooral met jou. En hoe jij ook wilt werken aan jouw gezondheid, of welke zorg jij maar nodig hebt, wij staan altijd open voor jouw vragen en ideeën. Hoe groot of klein ze ook zijn. Jij en de Friesland. Samen beter. Drukkerij van der Eems. Belutsen, Vuur, Nieuwsgierig en Drive. Ek in 2018 stier wij graag weer voor jouw kleer. Sluit nu je verzekering af op defriesland.nl. Jij en de Friesland, samen beter. Voor bedrijfscommunicatie, datanetwerken, wifi en camerasystemen staan wij van Faber Telecom en Data ek in het nieuwe jaar bij graag van jouw kleer. Een noffelijk en zo'n 2018 te wensen. Ameloon, jouw beste voornemen van 2018. Vakantiepark Klein Vaarwater wees het al haar gasten een schitterend, inspirerend en dwarsem najaar. Maak nu met Gigaset elke week kans op €500 shoptegoed bij de HEMA. Kijk op gigasetpromo.com. Caress Box Springs. Het mooiste sieraad voor je slaapkamer is heerlijk slapen. Je geeft jezelf al een Caress Box Spring cadeau vanaf €995. Gigaset is onder andere verkrijgbaar bij Expert. Nu model Wendy's Choice van Caress. Elektrisch verstelbaar voor €1995. Wierda en Partners Vermogensbeheer in Assen bedankt al haar klanten voor het vertrouwen het afgelopen jaar. En wenst iedereen een gezond en gelukkig 2018. Scootmobiel Friesland wens het jou een zoen en mobiel 2018. In onze showroom in Sint-Nick vinden jou een rom assortiment om een luxe en comfortabele scootmobiel. Goeie voornemens voor dat nieuwe jaar? Verhoring van bank misschien? Stap oor naar Regiobank in 2018. Open je rekening bij een regiobank bij jou in de buurt. Binnen jou de Wally Koek en Ekkelzijt. Dan niet naar hier, maar wel lekker onder de Molkwaarder koeken. Alle meewerkers van Molkwaarder Koeken willen jou een prachtig, gelukkig, maar vooral zoen naar hier te wensen. Molkwaarder Koeken, elke dag een feest.
Woonzorg Nederland wees het haar hierders in 2018 een soort wenplezier. Mijn Woonzorg Nederland, noffelijk wij in Friesland. Bjusterbaarlijke opbromming. Bennerie de boer, goed God en het joer. Op deze record warme oudjesdag koe ik zo even moeten staan in de wintertrui. Krekt even in de leiden en krekt even in Rijnwetter hier in Haast. Maar ik kom wel mijn waskoging voor de afstekking van vuurwerk. Joen en vannacht een hudde wien. Maar joen en vannacht ik winstitten. In krijgt 6, in krijgt zo'n meer de provincie, in krijgt 8 in de kustgebieden. En er komen nog pittige buien. Ik zet het op mijn rietje. Joen, misschien eerst nog wel even een wat langere droogwaarperiode. Maar het waait stevig. En dan terug naar vannacht. Ik roen de inwisseling, dan binnen de buien. Buien me kon ze op tongen, me kon ze op winstjetten. Soms ik even flink wat ruim. En de temperaturen liggen vannacht om bij de 6 graden heen. Nou, de wind uit het zuidwesten waai, krachtig of hut in het kustenwaardgebied, krijgt 6, misschien wel de krijgt zo'n. En meer de provincie is het een beetje rustiger. Maar die waskoging voor winstjetten, die bloedt. Dan morgen, nee is daar. Het zucht er al je bed uit. De zinnen komt weer eens even waarom. Een paar buien, een paar pittige buien. De temperaturen zijn om de beide 8 graden heen. En de wind die komt uit het zuiden, zuid-zuidwest. En die is matig en vrij krachtig. Ja mensen, dan zetten we op naar het vooruitzicht. Tiesje, een droege dag zet nog steeds. Dat kan alweer maar correct. Maar in de jontijd in de nacht komt dan het ruimwetter. Dan hebben we daar 8 graden. Waasje, met die buien 8 graden. Tongetje, betiden buien 8 graden. En het waait betiden weer hut. Dus buurt het waar roeg en wierd. Nog eens een keer een waskoging voor de afstekking van vuurwerk. Hou rekening met windsteden en met pittige buien. En we moeten morgen, maar weer even in het naïerzwaar zien. Hoi, Friesland! Het wie werd een prachtig hier. Maar zo uit en terug een bui. En God. Maar vooral warm. Een heel bewegelijk hier. Wij wensen je daar. Programma van alle medewerkers van Omroep Friesland. Moffelijke feestdagen. Dit is Jeroen Tjepkema met het NOS Journaal. In Hoge Zand zijn vanwege een gaslek zeker 45 huizen ontruimd. Volgens de brandweer is het gaslek vermoedelijk ontstaan doordat er vuurwerk in het riool is gegooid waarbij een gasbuis beschadigd is geraakt. De netbeheerder in Groningen is bezig met het dichten van het lek. Als dat is gelukt en als de huizen goed zijn geventileerd, mogen de bewoners terug. De brandweer roept mensen op om in het gebied geen vuurwerk af te steken. Door hardnekkig gemist zijn alle vluchten op de luchthaven van Innsbruck stilgelegd. Duizenden passagiers zitten daardoor vast. Ook de vluchten van Transavia van en naar Innsbruck zijn allemaal geannuleerd. Vanuit de luchthaven in Oostenrijk kunnen 650 mensen daardoor niet naar Nederland terugkeren. In Nederland worden 800 mensen gedupeerd die naar Tirol wilden gaan. Transavia probeert de accommodatie te regelen voor de mensen die niet uit Oostenrijk weg kunnen. Ook wordt geprobeerd mensen per taxi of bus naar het nabijgelegen München te brengen om onderdak te vinden of van daaruit verder te worden vervoerd. In Den Haag is de vuurwerkshow in de wijk Laakkwartier afgelast vanwege de verwachte harde wind. Over de andere shows in Den Haag, in Scheveningen en op de Hofvijver wordt later een besluit genomen. Bij de Hofvijver is dit jaar ook het nationale aftelmoment. In Amsterdam wordt de vuurwerkshow op de kop van het Java-eiland aangepast vanwege de harde wind. De politie experimenteert komende nacht in Midden-Nederland met WhatsApp-groepen. Die zijn bedoeld om opstootjes en vandalisme tijdens de jaarwisseling te voorkomen. Via de appgroepen kunnen wijkbewoners rechtstreeks contact leggen met de politie. Bijvoorbeeld als ze vermoeden dat een situatie uit de hand kan gaan lopen. Een aantal politiemedewerkers houdt het berichtenverkeer de hele nacht in de gaten en stuurt agenten op pad als dat nodig is. Het weer vanuit het noordwesten wordt het droger, maar in het oosten en zuidoosten blijft het regenachtig. Later vanavond, rond de jaarwisseling en vannacht trekken enkele buien over, mogelijk met hagel en onweer. De wind trekt aan tot vrij krachtig, aan zee hard of stormachtig, met kans op zware windstoten. Dit was het NOS Journaal. En dadelijk gauw verder bij die Frieske top 100, de nummer 43. Die stiert clear. Hij komt van 36. Get hoe iets, nou, dat zal jong Griff gebeuren. Drinken.
Voor bedrijfscommunicatie, datanetwerken, wifi en camerasystemen staan wij van Faber Telecom en Data ek in het nije jaar bij graag van jou kleer. Een noffelijk en zo'n 2018 te wensen. Goeie voornemens voor het nieuwe jaar. Verhoring van bank misschien. Stap oer naar regiobank in 2018. Open je rekening bij een regiobank bij jou in de buurt. Ziek je jou een uniek cadeau of een relatiegeschenk? Battelen in Langwaard het een grote collectie van oude Friese landkaarten. Honderden dorpsgezichten, staatsgezichten en decoratieve prenten. Voor een waardevol geschenk google je Battelen Gallery in Langwaard. Woonzorg Nederland wees het haar hierders in 2018 een soort wenplezier. Mijn Woonzorg Nederland, noffelijk wij in Friesland. Dus, voor een waardevol geschenk google je Battelen Gallery in Langwaard. Alles wat er gebeurt in het mooie Friesland. Friesland Post is elke maand verrassend. Lees hem, koop hem. Want zoveel opmerkelijke foto's en verhalen, dat mag je niet missen. Met in deze editie Dongera Deel in beeld. En binnen de economische rubriek een interview met Sjoerd Galema, voorzitter VNO-NCW, over Leeuwarden als culturele hoofdstad. En we gaan naast alle andere mooie verhalen op zoek naar de kuifeend in natuurgebied de Veenhoop. Frieslandpost.nl, magazine voor iedereen die van Friesland houdt. Nu overal te koop. Wierda en Partners Vermogensbeheer in Assen bedankt al haar klanten voor het vertrouwen het afgelopen jaar. En wenst iedereen een gezond en gelukkig 2018. Ont middernacht. De 100 grootste Frieske hits. De Frieske Top 100. Harm Wijstra. Nummer 43. Voor alles is een oren, voor alles is een tijd. Alles gaat naar hetzelfde plak, mij of zonder strijd. Er is een tijd van leidje, en die tijd is zomaar om. Een tijd om te vergriemen, die krijgt niet waarom. Alles is zo breekbaar, alles onvol slijn. 1000 worden sprutsen, en dat is niet mijn zijn. Tut je mij de molen, want mijn leefde is als wien. Dien treest, maar ik dien pine, drehen tussenin. Lood balte de dwazen, want haar wierheid maakt het vrij. Maar wat al te makkelijk woon is, wat lieke gauw waarbij. Let us daarom drinken, want die loopt naar de jong. En leefde we het grif jeder, als de wierheid voelt. Een leven zonder wijsheid is een leven zonder licht. Maar een leven zonder liefde is een leven om een nacht. Let us daarom denken, nou het winter wordt en koud. Let us daarom drinken, op wat vrede in de brood. Alles is aanbreekbaar, alles onvol slijn. 1000 worden sprutsen, en dat is niet mijn zijn. Treestig je mij willen, keer de koude wien. Hoort je huis vervallen, tjen beter wieten in.
Gerrit Breedler en lid dus daarom drinken. Omroep Friesland, de Frieske Top 100. De nummer 43 in de Frieske Top 100 door het hier van 2000 en Santje. Ja, ik mij. De komende 2 uren, die mij nemen, richting 9 uur. En die nummertjes die werden heel veel liedser en die Frieske hits altijd maar bij Grutter. Grutter wordt ook de stapel met berichten die instuurd wordt via de Omroep Friesland app. Als je nog net op die telefoon of op die tablet, dan wordt het de heetste tijd omdat je het op deze artiest die maar eens te doen. Is vergees. Als het alle nijs uit Friesland bij de hand en dan kist ik gewoon vergees berichtjes, foto's sturen naar deze uitsturing. Komt heel wat binnen. Zie Ben Jinke, die wens je alle vrienden en bekenden uit Snits en Dwingelo de beste wensken in het nij hier. Lid en bestuur van schoolvereniging Het Ronde Skiefke. Prachtige naam is dat. Een fijn, gelukkig en gezellig school hier te wensen. De komen van Silly de Jong. En daar hier ploeg uit Buren. Die wensen Elsen en ik al een goed 2018 groetens komen van Tineke Dookist in Brugge. Ik achterlitten dus in de Omroep Friesland app. En dat is, zeg het maar, vergees. Ja. Let dus daarom drinken van Gerrit Breedler hebben we gewoon. Dan komen we toch wel weer bij een momentje uit in de list. Nummer 42. Duo Wijma en Van der Werf. Zij ha de grootste stieger van dit hier te pakken. Mij het nummer Do. Ze stiegen maar juist. Ja. 40 plakken. De Frieske Top 100. Nummer 42. Do, het is zo prachtig. Do, space en prachtig. Het leven is zo vol en mooi, rond stoot het best. Do, het best een plaatsje. Do, mijn inspiratie. Het is niet mogelijk dat er iets in een brood meer weer is dan die. Meer weer is dan die. Ik ben zo blij dat Dodo bist. Elke in de brood die maakt weten hoe geweldig mooi wat ik mij niet ben. Ik ben zo blij dat Dodo bist. Neem me niet liek als hij is. Neem me eerst hij nog prachtiger dan de stof van mij bent. Do, dat is mijn raadje. Do, is mijn sensatie. Alle dagen binnen vleuriger jacht, daarom bestoren nog best. Waarom bestoren nog best. Ik ben zo blij dat Dodo bist. Elke in de vrouw die maakt weten hoe geweldig mooi wat ik mij ben. Ik ben zo blij dat Dodo bist. Neem me die liek als hij is. Neem me neer als hij nog prachtiger dan de stof van mij bent. Maak een stuk leven prachtig. Wie God allemachtig. Het is mooier dan de bloemen bien vogels bij je oren wat de vierde rijk leven. We staan hier tieren together. En zelfs nog heel wat beter. Beter dan alles in de sterren wat ik maar schiet. Ik ben zo blij dat Dodo bist. Elke in de vrouw die maakt weten hoe geweldig mooi wat ik mij ben. Ik ben zo blij dat Dodo bist. Neem me niet liek als hij is.
prachtiger dan de stof van mij bent. Dan de stof van mij bent. Dan de stof van mij bent. De grootste Frieske hits. Omroep Friesland. De Frieske Top 100. Nummer 41. John Wright en de Friese Mutants.
Omroep Friesland. De Frieske Top 100. Hij kwam van 34, zit dit hier op nummer 41 in de lijst. Fries om Utens van John Wright. Bloot een mooi nummer. Richting 2018. De Frieske Top 100. Briochtjes binnen nog welkom. Via de app van Omroep Friesland stuur dan ook even een breedbeeldfoto mee. Dat was handig als de televisie aanhaast. Want een steende foto, dan zag ik soms een foto voorbij komen. Er zit net een hol op. Dus ja, dat is wel nieuwsgierig. Maar we willen die wel goed in beeld. Dus pas een beetje op hoe die foto maakt. Ik kan me indenken dat ze wij de jongen er wat meer drankjes nam worden. Dat de foto's wat waziger worden. Maar ze zijn gewoon welkom via de Omroep Friesland app. Een berichtje en dan is het heel gezellig naar die televisie in. Gewoon Omroep Friesland op de televisie onhouden of onder radio. Want dan ben ik meestal zit vast in het boskakjoen hier. Er komen berichtjes binnen. Dus die zal ook in televisie in kennen. Er komt een heel soort binnen via de app. Dus even zien wat er binnenkomt. Op naar een mooie Hienste-keuring 2018. Met aan Fjouwer 16, Reinder Fjouwer 52, Jensen Fjouwer 32. De groetens komen van de familie Bosmaat, Kalmersweg. Brasband Eufonia. Daarnaast die wens ik het Elsnie in een heel lokkig en muzikaal 2018. Een lokkig en een zo'n hier met 1000 wensken en belevenissen. De groetens komen van Henke en Sjoerd van Hudde Griep. Een gezellige jaarwisseling en je wordt heerlijk voor de televisie. Mij vanzelfs de top 100 van Omroep Friesland. En Knillers die stuurt Team Green. Kabaal van Waarden wenst jou goed uiteinde met een mooie foto van een ploegje van de Karbitbussen. Jan en Henny Hoekstra, Betterskip en een zo'n 2018 voor ons jongste Paak en Beppers. Wietse Hidde, leidt in het ziekenhuis. Betterskip dus, voor Wietse Hidde. En Sjouke Shampoo die viert ordinij dus in het Bosk. Hij had een foto erbij gestuurd. Ouders zit vast in het Bosk. Misschien kunnen we dadelijk nog even contact zieken met Sjouke Shampoo. Wat het een echt verhaal is. Want het zou een fake news verhaal wezen kunnen in dit hier. Dadelijk zie je weer contact met een man die het in de lijst opdoekt. Mijn noemer het scootjesiel. En dat is net Johannes Rietma. Nee, het is Jilt. En contact met uw verslagjouwer in de provincie. Dit uur is dat Erik Enema. Hij is op een plak dat gewoon terugwerken wordt. Ja, want ik ben gewoon meestal van die jongen aan het werk. Heel soort meestal zelfs. Wij ben ook aan het werk, maar het viel net als werk. Ik weet net wat Iris Kroesjoer docht. Zij staat wel in uw lijst en gaat een flink stuk omheen. Van 59 komt ze op nummer 40. Mij thuis. Ik rondroeg de velden en altijd zocht ik naar meer. Meer als ik koe, waar weet wat ik daar dan weer leer. Ik ben hier alleenig en samen in iets dacht ik nee. Hoe het zou wezen, ik kies voor een oren weg. Wat ik viel. Binnen zie ik je, werd ik in een zil. Vielen dat ik oeran vol wezen wou, maar altijd werd thuis komen zil. Werd ik wezen wou, het is net meer altijd bij. Vier in mijn deze neem ik die altijd mee. Ik ben er nou eens van. Tu zit voor altijd in mij.
dat ik overal wil wezen wil. Dat ik overal wil wezen wil. Maar altijd werd dus komen De 100 grootste Frieske hits. Omroep Friesland. De Frieske Top 100. Nummer 39. Ik weer nog zo'n jongetje, toen mocht ik al mij. Ik al wie er nog lang net ontdaan. In gedachten, sjurkens, zittend op het schip. Mijn heid en mijn omkes en sa. En naast die spaken, die trouwdertje in het helm had, vielde ik niet zo grut, het meest wel witte. Mijn eerste verkering, een tutje in de roer. Wie mooi, zal het nooit weer vergeten. Heel Wien, ohne Wien, voor de Wien. De loten erheen, voor de Wien. Nee, ohne Wien, de bullen erop, want het scoort maar weer één. Mooi wedstrijdziel, mijn Frieske scootjes, publiek en skippersvolk is hier. Maar ik mag je toch sissen, meesken van de wal. Dit feest is het jaar moet ontstaan. De heeste tonnen leidt recht in de wind. Het staatsschip dat leidt al te plak. De spanning die steert, het gaat joer weer om. Het ligt een heel mooi kruisrak. En als het schot dan weer valt en ze binnen weer was. En de scootjes liggen op je linie. Dan begin ik te trillen, dan hak ik het net meer. En denk, weerom onverliezen. Heel Wien, ohne Wien, voor de Wien. Loert het erheen, voor de Wien. Nee, ohne Wien, de beulen erop, want het scoort maar weer één. Vrachtskippen voor jetties, gaan nog altijd takkomst, zielend op de Wien van jou. Want wat is er nou mooier, dat is wat ik roep. Als een scootje, maar het roes voor de kop. Heel Wien, ohne Wien, voor de Wien. Loert het erheen, voor de Wien. Nee, ohne Wien, de bullen erop, want het scoort maar weer één. En hege ben kommer jij, nummer 39, Heel Wien, ohne Wien, van Jilt. Omroep Friesland. De Frieske Top 100. En toch moet je toch automatisch een beetje weer ronddenken aan de simmer in Friesland. Jilt is aan de telefoon. Een hele goeie jongen. Goeie jongen. Ja, want dit is echt een scootjesielnummer, Jilt. Hier staat toch dat op 39 binnenkomst dit hier? Nee, jongen, ik hier toch. Ik heb geen idee, maar ik denk, ik hoop al dat ik binnen de 100 zet, weet wel. Ik dacht nou 90 of zo. Dan is tevreden best met 39, dat is gigantisch. Dat is net een leeuw. Echt net. Aan de andere kant verrast het mij echt weer net, Jilt. Want van Simmer, toestel met het nummer Kaamst en het scootjesiel op Omroep Friesland bier, water om raak om dat nummer vregen. Dus het maakt het dat scootjesielgevoel, denk ik, los. Ja, daar ben ik in slagen.
ja, ik denk dat ik een mooi sfeervol nummer daar zet ha. Daar ben ik, ik slaak mezelf wel even op de jas. Maar ik ben tenminste tevreden hoe wat het wan is. Ja, want hoe je dat nummer te staan kan, kun je er wat over vertellen? Ja, zeker wel. Ja, omdat ik ga altijd Hutfield. Ik heb hier mijn scootje Hutfield. En ik heb 22 jaar bemanning geweest. En de laatste zo'n hier ben ik mijn stad op maar zeggen. En ik wil altijd al een stukje mee over het scootje zien. Maar het ziet me gewoon, het wiet er erbij en het slaagt me nooit. Maar ik hier wel een referentie van heel die onderwing, weet je wel. En dat zie ik, nou, ik denk dat ik wel zandje meer, ik dat in de kop. Ik denk dat ook nog een keer wat van meidje. En nou ja, toen weer een gebeurtenis, daar moest ik eigenlijk een lied van meidje. En ik denk, ik ga ervoor zitten, weet je wel. En verdomd, de roegelen, de orenhelden, die roegelen er uit. En nou ja, en toen heb ik de teksten bij maken en ja, ik ben heel tevreden nog een stukje. Er zit wat inhoud in. Ik bedoel, je kan wel zien, het wordt scootjes jongen, maar dan heb je nog net een sfeer te pakken van het. Nee, er zit ik verhaal in. Daar is gelijk aan. Er zit wat verhaal in. En dan zei je van, ik heb een manningslid best Huzum, dacht ik, hè? Huzum, ja. En mijn high-tech en mijn parken en nou ja, dat in die familieskip, hè. Hast van zeg maar een soort reacties op noemen kreeg? Want ik kan me niet denken dat een heel soort mensen die te vloot vallen, ja, dat die toch even dacht had van, Jilt, maar het goed heen in die Frieske top 100. Ja, nou, ik vond het heel moeilijke pijl. Er zijn net zo volle mensen die zeggen, goh, wat is dat een mooi nummer. Ja, enkelingen die zeggen, Jilt, jongen, dat is een mooi stukje, weet je wel. Ja. En voor de rest krijg je er net zo volle van meidje. Het is altijd heel moeilijk pijl, hoe het omslaat of zo. Maar ik heb nou wel het idee dat het wel wat omslaat, ja. Ja, dit maar de bevestiging wijzen. Noem een 39 in de Frieske top 100, daar kerst met thuiskomen. Ik ga wel wat op Facebook aan de gang geweest, weet je wel. Alle weken is er zo goed flauw voor me weg. Ja. Dat zal ik wat hopen. Maar ja, ik hoop al dat het... misschien had ik wel een goed nummer bel zet. Nou, ik weet het wel zeker niet. Hoe zit het orde hieruit? Nou, met een band en management komt daar even en zo. En ja... Nee, heel rustig eigenlijk. Ja. Net eenmaal. Nee. Maar wat ik nog even zeggen wil, hè? Ik bedoel, zo'n verskerk, hè? Ik doe dat natuurlijk net lendig. En dat ook met de hele band. Ik heb bijvoorbeeld versjes schreeuwen. Maar ik heb weer fantastische muzikanten om me heen. En daar kijk ik alle kanten uit. Dat wil ik even zeggen. Haast het even zijn. En voor Harm is het een bevestiging dat het een mooi nummer is. Ik hoop je dat het een klassieker wordt. Nou zo. Jilt, ik dank je voor dit parteren en een hele noffelijke artisan. Je met hetzelfde. Dankjewel, Jilt. Hij is hier dus vrij heeg in die list. Hij is net de heegste binnenkomer. Nee, die komt nog. Er komt nog heel wat moois aan. Want de tolvoer is dit de Frieske top 100. Ze machtig stemt. En het ben die favorieten aan tolvoeren. Dadelijk neemt om Jochen Oeren het stokje oer Diana de Groot. Safir is nog lang net. Dadelijk zien we eens even bij collega Erik Enema. Die is de provincie waar die uithangt. Maar eerst gaan we onder de oude boeken bij hem zitten. Hier is Pick Me. Mij is verteld ha een peteer, mooi bjemmen in het bosk. Als toe het duister jachtje en de vleen onder in de worst. Praat mooi bjemmen in het bosk, daar was het restig van die positieve energie, we storen hij man. Zo'n kwad hak nou een praat erop, van een praatje ben ik leer. Twa bjerken en een oude boek, zullen mooi mij in peteer. Ja, de wie ziet van zijn oude boek, jouw meesken er een doel. Dat energie vult om zijn stam, jouw zijn warm gevoel. En ik maar hakje naar de oude boeken ben. Vertel mij een verhaal, weet ik wat voor ik heen. En ik maar hakje naar de oude boeken ben. Maar al wat hij vertelde, ik kon het net verstaan. Nee, het wist net hoe praten kist, ja dat is mij verteld. Hoe het libben over relaties, dus die is ervan versteld. Ik zoen een jemmen humor ha, het klinkt misschien wat stom. Maar vertel hem op, dan luidt het bosk van het luidje weer eens krom. En ik maar hartje naar de oude boeken ben. Vertel mij een verhaal, weet ik wat voor geen.
bliksem van. Wat nu weet je toch, wil er weer bij mij net in. Nee, ik loop er hier een dag een bliksem van. Het is een poppenkast, dat is wat ik ervan vind. Ervan vind. Het geëmel van de oude boek stier mij net meer aan. Zijn gevoel voor humor, die het bij mij bedoelt. Een zere had zijn werk nog in, de oude boek luidt om. Het hout is in de kachel geen, die beem komt nooit weer om. Nou zit ik bij het vuur van de oude boekenbeem. De warmte die ik voelde, ik weet de sceptisch west. Ik zie het bij het vuur van de oude boekenbeem. De warmte die de beem mij joeg, vol die met die gebest. Ik zie het bij het vuur van de oude boekenbeem. De warmte die ik voelde, ik weet de sceptisch west. Ik zie het bij het vuur van de oude boekenbeem. De energie van de oude boek, vol die met die gebest. Nummer 37. Hij visa eren als een loos. En liet ze klint als oudes hoes. Dat elke Sint en daalder weer. Dat hij zijn broers en zusters hier. Werd zelfs je moes een krommel vond. Maar bij het korps op vrete jong vond hij zijn treest in de muziek. Bluiste hem zelfs van eer tarief. Bespelen Trinten als een veer, de beugel van loof en heer. Hij liet geen kans op een besteer. Geen oren waai als voor te keer. Naar Canada een nieuw begin. De tijd wie allermachtigst weer. Het war begrepen schoon zijn. Jou hem bij God zien bummel mij. Die vreugde zil hij nedergaan. Dus van de boot naar Canada. Klonk oer de haven heen en kleer, de beugel van loof en heer. Hij wrakselde op de vreemde groen, van iedere mond aan lette jong. Bij vreemd volk vreunen in een eend, trok winterloon om wie de vreemd. Vaak sleet er zin verrotte leer. Mijn stier het vallen los de leer. Kwam de meid die verder op, dat klonk hoe beter wat en bloot. In het loof van Bolt en Grizzly weer, de beugel van loof en heer. Nou is hij oud, hij had het hoog. De sinneskind in het vierde lang. Nog in de joen van zijn besteer. Op nieuwe hoes zijn brotters leer. En kom een letter op een joen. Soms speelde van zijn bette groen. En al wat in het verliezen lijkt, dan streelt er mij in moedigheid. Zie liet ze rijkdom van alweer, de beugel van loof en heer. De beugel van loof en heer.
De beugel van Loof den Heer in september verstoren. Riens Gratema, dit nummer, dat is 36 plakken omheen. Hij zongt het nummer together met Maaike Schuurmans. Omroep Friesland, de Frieske Top 100. Het is 20 voor 8 bij Omroep Friesland op de radio en op de televisie. En staat tikken de oren voort van 2000 Santje. En heel wat mensen die ben vrij deze dagen. Ik ben vrij, maar voor de Frieske Top 100 ben ik even weer omkwam. En ja, toch wel, ja, kindermissen. Ik ben van die tradities. Walliekoeken bakken, vuurwerk, Frieske Top 100. Daar mag ik net bij ontbreken. Maar dan ben ik heel wat mensen die ben gewoon on het werk op deze jong. En dat vernuwt me een beetje. Maar goed, Erik Enema, die is op een paard in de provincie. En die is uitgekomen op het JRV. En Erik, waar bist je en wat doen ze daar? Nou, Harm, goeie trouwens. Meestal thuis in de auto werk, maar ik hele goeie jong. Ik sta hier op de Oude Koemarkt. En de Oude Koemarkt is eigenlijk een beetje het kloppend hart van het uitgaanscentrum van het JRV. En waar ben we hier? Nou, het is hier gezellig. Het mag nog een beetje op gang komen, denk ik. Heel veel mensen binnen huis en eten. Dat zal ik wel matten, want de meeste eetgelegenheden hier op het JRV, maar dat zal op oorplak net echt oorswijzen, die zijn dicht. Op 1 uur zonder ik naai, in elk geval. En dit ben wij Joerts te gast. En dat is de Lachende Koe. Hier op een hoeken van de Oude Koemarkt en de Paul Kruger zitten. Maar uitzicht op Krakstaten. Prachtig pand. Ik hier er nooit in west. En dat is schande voor mij natuurlijk. Maar goed, we zullen eens even binnen doorzien. Want er zitten inderdaad wat mensen te eten. En laten we eens even zien waar hier al hier binnen. Een goeie 10 tafels binnen bezet in dit prachtige pand. Ik liet intussen de cameraman ik even binnen. En sta shoppen dat prachtige pand hier. Hè. En de bedrijfsleider hier is Angela. Angela, wat fijn dat we hier wezen maaien. En wat sneu dat je werkje mast. Nou, dat valt wel mee hoor. Het is hartstikke gezellig en natuurlijk iedereen die is liever thuis en heeft een gezellige avond. Maar ik moet zeggen dat dit toch ook best wel gezellig is. En je bent eigenlijk een van de weinige gelegenheden, hier in elk geval op het JRV, heb ik even versteld, die hier binnen. Ja, dat klopt. En wij vinden het toch een stukje service naar de gasten toe. Dat we open zijn en dat ze toch gezellig nog even een avondje kunnen eten voordat vanavond het feest los kan barsten. Maar waarom doch je hem dat wol en oren net? Ja, dat moet je aan de anderen vragen. Waarom doch je hem het wol? Ja, nogmaals, wij zijn gewoon alle dagen van het jaar open. We zijn nooit een dag dicht en daar hoort deze dag ook gewoon bij. Ja. En dat betekent dat je morgen dus hier binnen. Dat klopt zeker. Morgen zijn we ook gewoon open. Ja. En we zullen hier aardig wat mensen zitten. Is het dan drok op zo'n joen? Drokker als orenjoen? Nee, het is niet drukker dan andere avonden. Het is gewoon een leuk avondje, maar gewoon gezellig. Ja. Vooral gezellig. En ik begon met die sneu de stoelwerkje, maar de hersenen is een probleem. Maar het is wel een deel van die oude jong die is opjoust. Ja, dat klopt. Maar ja, dat hoort er ook een beetje bij als je voor het vak kiest. Ja, dat je het bij de horeca. Ja. Zo is dat. Oké. Laten we eens even zien bij een paar gasten. Wielst mijn eer vlucht, maar dat jet er ik al bij. Dag meisken, die gaan naar huis staan. Maar hier wordt lekker eten. Goeiedag. Goeiedag. Is de naam en waar kom je in waai? Uit Wolga en uit Heerenveen. Oké. En je hebben dus keersen voor uit eten op Artizoen. Niet een tour om een restaurant te vinden? Nee, dat was heel makkelijk. Niet gereserveerd en gewoon even kijken waar plek is. Je zat de plak. Ja, wij konden niet zo de plek. Hartstikke mooi. En hoe ziet de rest van de Artizoen eruit? Dat weten we nog net. Het kan alle kanten uit. Ja. Maar nog geen plan, mag ik begrijpen? Nee, geen plan. We zien wel hoe het komt. En voor hetzelfde bleef je meer de hele jong zitten? Nee, dat niet. Nee, want de tent giet je natuurlijk op enig moment vol dicht. Maar dan is het gewoon op hoezon of is er nog een feest ergens te beleven? Het café in hier zo en even lekker thuis. Ja, want dan zit je natuurlijk in een baaierd van kroegen. De ene kroeg is nog gezelliger als door. Het houtje, waar kom je hem, had je hem op stap in de RV? Het zal waarschijnlijk het houtje worden, denk ik. Ja. Moet je met z'n vier meer, hè? Nee. Nou, hey, iets lekker verder, iets smakelijk, dank u wel. Hier nog even bij Twa Frali, want... Dag dames, even de naam en waar je in waar komen? Ik ben Marit en ik kom uit Jouren. En do? Ik ben Gita en ik kom uit Heerenveen. En je bent hier om te eten, want je bleuw je net. Nee, maar ik ga naar Greensta. Dat is toch wel tragisch voor Heerenveen, want is hier niks te beleven? Is Greens leuker? Nou, dat weten we net. We zijn nog nooit west op Artiesdij. Het is een wilde gok. Ja, het is een wilde gok. Ja. Je zit aan de wien, dus dat betekent de auto die met steen bleven. Ja, we gaan met de bus. Ja.
Maar dan gist de Grains. Bist nog nooit bij audition in Grains West. Waar gist dan heen in Grains? We hebben eerst een feestje en daarna kijken we wel even wat open is, wat leuk is. Ja. Maar het is altijd leuker als Joure en Heerenveen. Ik hoop het, ja. Ik ben nog nooit best, dus zo zeg het wel. Oké. En waar verheug je me het meeste op dan? Geen idee, nee, ik weet het net. Zorgen we hoe het komt. Heb ik Viewwork mijn om of net? Ja, een paar sterretjes. Ja. Er knalt niks, er knalt helemaal niks. Nee, er knalt niks bij ons. Nee, alleen 4 dingetjes. Hartstikke leuk. Hey, ik zou zeggen iets lekker verder, want daar is het nog. Maar het wel even op, hier, hè? Ja, ging door. Ken je het net op? Jawel, ging door. Nou, dames smakelijk en nog een heel soort plezier op deze audition. Nou, ik zei het al, de lachende koers zit net heel dal vol. Ze binnen jong nog de keuken is dat nu genoeg. Die heeft een zwaardje nog in. Die keer ik nog wel even in de keer met reclamemaatjes voor het etablissement. Daarna gaat de tent dicht en oers. Nou, jou wel, wat zei Angela, de bedrijfsleider, zal zij thuis wezen in Jesterwaarde. Dan kan ze nog een deal van die audition mooi pikken. En dan is deze zaak mooi. Ik ben gewoon hier. Nou, het zat hier eerst even Heerenveen, Harm. In het volgende uren meld ik me graag in Beetse Zwijg. En dan ben ik bij een troubadour thuis. En meer zekerheid. Oh, troubadour, Beestersweg. Nou, even nadenken. Dadelijk meer dus vanuit de provincie van Erik Enema. Komt ik een bericht vanuit de provincie over een toch wel wat bizar auto-ongeluk. In Damwart. Een auto reed er op het Dr. Botkepaard. Trog een fuelbult, vleeg in de bron, riet een hiem op en ramde daarbij haast een wenhoes. De auto die op oprit van het hiem stier direct ex-concierre tot ongemak en een pad van de tuin is afbaand. De brandwachter die had het fuel blust. Het is nog net bekend of de bestuurder van de auto vervoerrekken is. En de oorzaak van het ongeluk is ook nog net echt duidelijk. De politie docht er nog onderzoek naar. Nou, beetje kalm aan, jongens. Pas op die vingers en net de raad van die jongen, want dat nou we net ha. Nee. Als we joggen naar de list, dan komen we uit bij Butterfly. Daar hebben we al wat hoe in de oren van Femke de Waal. Zij staan morgen in de Kanterland in Gietjerk. Orkest Butterfly, die had heel Friesland al aan. Om alvast even in de sfeer te komen, je bissen, met Aren uit Skelpen. Ak op de zee ik staan en ik tuur over het wat. In het verte ter Schelling en het Vlielandergat. Ak me dan keer naar de andere kant. Luid aan mijn voeten het mooie Beeldse land. Zeem is de granen bij het winter de klooi. De diekende dorpen, het volk dreig en tooi. Vredige schaapjes, daaronder aan het dik. Schreppende vogels, een stukje muziek. Aren uit Skelpen, land uit de zee. Vier gezichten, het Beeldse steen. Er is nog ruimte en het leeft er gezond. Met zuivere lucht van een mooie Beeldse grond. Op de zee ik sta en er luidt een boot. Daar zie ik nog de vissers van de Westhoekster vloot. En achter de dik gaat verder mijn blik. Daar stonden de mannen die werkten in het slik. Ze ben niet vergeten, want op zwarte haan, daar zien wij het beeld van de slikwerker staan. Een rieke historie
van Diekshoek gaat vliet. Van tijden en mensen is dit beeldse lied. Aarden uit Schelpen, land uit de zee. Vere gezichten, het beeldse steen. Er is nog ruimte en het leeft er gezond. Met zuivere lucht van een mooie beeldse grond. Haren uit Schelpen, land uit de zee. Vere gezichten, het beeldse steen. Er is nog ruimte en het leeft er gezond. Met zuivere lucht van de mooie beeldse grond. Met zuivere lucht van de mooie beeldse grond. Op waai naar de nummer 1. Omroep Friesland. De Frieske Top 100. Omroep Friesland. Nummer 34. Jede van het geheime koord dat David bracht aan Gods goot. Maar psalmgesang had hij niet interesseren. Het wonder van trep 4, trep 5, de folie mineur als maatje verriest. Verbjuisterde skoop hij het halleluja. Halleluja, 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 halleluja. Die leeuwen was bewezen haar. Du ziehst haar bijen op het dak, zo mooi zien te mijn lucht ook koest was tjere. Ze nam die naar haar kamer mooi, zocht alle krachten uit hij wooi en dwong die dan woordelijk halleluja. Halleluja. Halleluja, halleluja, Geliefste, kan je jeder sjoen, dit bed besleepte vlieberoen, alleen er weer der jeder rust jaren. En ik zeg de vlag op die kasteel, maar leefde is geen overwinningsmiel, het is een koud en brutsen halleluja. Halleluja, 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 halleluja. Er wie een tijd dat bij mij wist en mij die werd zo veel liefst. Waarom dat oor is haast dan niet verklaren. Maar wie het net was, toch wist in mij hoe wij ons naar de hemel vrij. En elke adem schiet weer halleluja.
misschien dat er een God bestaat. Maar al wat ik van leefde weet is hoe te slaan hij wat mijn loks kan scheren. Het is geen geschreeuw, je schreeuwt een uit en ik je from op psalm op snij. Het is een God en brukt zijn halleluja. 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 Nummer 34 in de Friske Top 100 van 2000. Halleluja van Nienke Laverman. Een 84 kamertorigineel van Leonard Cohen vanzelf. Ik ben heel soort versies maken, maar deze die mij wezen van Nienke Laverman. Zij maakt het haar op voor een prachtig 2018. Culturele haatstijd hier en daar zal zij een centrale rol in spelen. Dat Halleluja, dat zakken trouwens wel, want het kwam van 28. Zit nou op 34. Alweer een uur Friske Top 100 voorbij en de boksen mij berjochten hier bij de omroep, ja, die slagast op tilt. Zoveel komt er binnen. Hou die televisie echt lekker on. Zet hem net op al die saaie Iro-sjoggen en die nieuwsconferences. Nee, hou die televisie gewoon lekker op Omroep Friesland, jongen. Want Diana de Groot die komt straks ook nog. Die neemt hij mij richting het hier, richting de... Nou, ik zeg het haast nummer 1, maar ik weet het eigenlijk nog net. Waar zou er op in staan? Het is nog diep geheim hier, hè? Want ik zocht naar Martine, wist je het? Oh, die weet het al. Maar ja, dat gaat ze goed geheim houden. Ik voor u is het een verrassing. Diana die zult denk ik wel weten, maar ik weet het net. Houden de spanning erin. Briochtjes, ze binnen welkom. Via de app van Omroep Friesland kun je vergeet sturen. Daar ik even een foto bij. Witske die stuurt Heid en Mem Ikema. Ik wens je een betterskip daar in een zoen 2018. Dankjewel Siebren en Iris Tuttel voor de heerlijke olieballen. Waddykoeken. Leers komen van de Titus en Maaike. En al een lokker naar hier. Aukie stuurt papa, ik hou van jou. Kom snel weer bij papa langs. Hanneke stuurt een berichtje. Lolke de boerenkost tillen. Verrekt het nog steeds om gewone olieballen zonder krenten te bakken. Net zo mooie dan van Lolke, zei Hanneke. Robin, we wensen Harmen Veenstra uit Beesterswaag een gelukkig nieuwjaar. De groetnis van Pieter en Robin. Ja, dit is echt leuk. Jan en Jetske die sturen een bericht in de Deens. Nou, ik ben net zo goed in vreemde talen of squallen. En Deens, daar zal ik er even een in verscoord hebben. Forres, Venner, Truels, och Kirsten, i Ebberup, i Dadenmark, egot, och Sunt, Nitar, Jan, och Tjetske. Nou had Google, die had een vertaalservice, die had ik er even bijpakt. Want ja, niemand in Friesland had begrepen wat ik niet zijn had. Nou, wat komt er op del? Onze vrienden, Truels en Kirsten in Ebberup, dat is in Denemarken, die hadden wensken wij een noffelijk en zo'n Nijirta. Groetnis van Jan en Tjetske. Dus de vertaling krijgt er gewoon vergeefs bij. Dadelijk verder mij de list. Verder de provincie, Erik Enema is op een paard en we bellen ik nog met artiesten uit de list. Dus Harmon, Omroep Friesland. Montemiddag bij Omroep Friesland op de radio. Een vliegende start. Een frisse doek in het naaier. Maar die beste weesken en die favoriete plaat. Van die familie, boorje of vreun. Montemiddag van hier hoor.
had het grootste 55-plus wenningaanbod in jouw omjouwing, is altijd dichtbij en komt de bewensconsulent gewoon bij jou thuis om al jouw vragen te beantwoorden. Woonzorg Nederland. Krijgt. Loffelijk wij in Friesland. Ameloon, jouw beste voornemen van 2018. Vakantiepark Klein Vaarwater wees het al haar gasten een schitterend, inspirerend en dwarsem najaar. Mooi Woonzorg Nederland, noffelijk en zelfstandig wenje. Zorg voor meer informatie op woonzorg.nl. Wierda en Partners Vermogensbeheer in Assen bedankt al haar klanten voor het vertrouwen het afgelopen jaar. En wenst iedereen een gezond en gelukkig 2018. Recht door Zee heette het Fries Ziekenfonds dat in 1815 werd opgericht en met vele schouders de lasten van enkele droeg. Samen zorgden we er toen al voor dat iedereen verzekerd was van goede gezondheidszorg. Ruim 200 jaar later doen we dit nog steeds en meer. Met lokale initiatieven die je helpen gezond te blijven. Met hulp die de pijn verzacht als dat nodig is. En zorg die je zo snel mogelijk weer op de been helpt. Dichtbij en toegankelijk. Samen met zorgaanbieders, werkgevers en iedereen die zich net als wij inzet voor goede zorg en gezonde leven. Voor jou. Maar vooral met jou. En hoe jij ook wilt werken aan jouw gezondheid, of welke zorg jij maar nodig hebt, wij staan altijd open voor jouw vragen en ideeën. Hoe groot of klein ze ook zijn. Jij en de Friesland. Samen beter. Goeie voornemens voor het nieuwe jaar? Verhoring van bank misschien? Stap oor naar Regiobank in 2018. Open je rekening bij een regiobank bij jou in de buurt. Sluit nu je verzekering af op defriesland.nl. Jij en de Friesland. Samen beter. Scootmobiel Friesland wenst het jou een zoen en mobiel 2018. In onze showroom in Sydney vinden jou een rom assortiment van luxe en comfortabele scootmobiel. Voor bedrijfscommunicatie, datanetwerken, wifi en camerasystemen stenen wij van Faber Telecom en Data en in het nieuwe jaar bij graag van jou klaar. Een noffelijk en zoen 2018 te wensen. Binnen jou de Wally Koek en Ekkelset. Dan niet nieuwe hier, maar wel lekker onder Molkwater koeken. Alle meewerkers van Molkwater koeken willen jou een prachtig, gelukkig, maar vooral zoen hier te wensen. Molkwater koeken, elke dag een feest. Woonzorg Nederland wees het haar hierders in 2018 een soort wenplezier. Mijn Woonzorg Nederland, noffelijk wij in Friesland. Drukkerij van der Eems. Belutsen, Vuur, Nieuwsgierig en Drive. Ek in 2018 stier wij graag weer voor jou klaar. Bjusterbaarlijke opbromming. Batterie de boer, goed God en het joer. Joen en vannacht een hudde wien. Maar joen en vannacht ik winstetten. In krijgt 6, in krijgt zo'n meer de provincie, in krijgt 8 in de kustgebieden. En er komen nog pittige buien. Ik zet het op mijn rietje. Joen, misschien eerst nog wel even een wat langere droogwaarperiode. Maar het waait stevig. En dan terug naar vannacht. Ik roen de inwisseling. Dan binnen de buien. Buien me kon ze op tongen. Me kon ze op winstetten. Soms ik even flink wat ruim. En de temperaturen liggen vannacht om bij de 6 graden heen. Nou, de wind uit het zuidwesten waai krachtig of hut in het kustenwaardgebied, krijgt 6, misschien wel de krijgt zo'n. En meer de provincie is het een beetje rustiger. Maar die waarschuwing voor windstetten, die bloedt. Dan morgen, nee is daar. Het zucht er al je bed uit. De zinnen komt weer eens even weer om. Een paar buien, een paar pittige buien. De temperaturen zijn om de beide 8 graden heen. En de wind die komt uit het zuiden waai, zuid-zuidwest. En die is matig, want vrij krachtig. En we moeten morgen maar weer even in het najaar zwaar zien. Of stormachtig met kans op zware windstoten. Dit was het NOS Journaal. Het is nu 4 minuten nu 8 en een heel soort mensen die zitten op haar smartphone om te drukken en die beziek je te whatsappen. Nou, WhatsApp had een mooie jong keersen voor een steuring, want die service leidt eruit, maar de omroep-app die docht het wel gewoon. Dus die kun je gewoon op die telefoon of op die tablet zetten en een berichtje sturen, mijn foto erbij en dan komt het del op de televisie. En waar wit lees ik het ook voor het komend uur in de Frieske Top 100. Wat wel zeker is al, is dat dadelijk een hege binnenkommer voorbij komt op 4:30. Ja, welke is dat?
De mensen die thuis mij lezen, die weten het, maar ik verklap het nog net. Voor bedrijfscommunicatie, datanetwerken, wifi en camerasystemen stenen wij van Faber Telecom en Data en in het nieuwe jaar bij graag van jou kleer. Een noffelijk en zo'n 2018 te wensen. Ameloon, jouw beste voornemen van 2018. Vakantiepark Klein Vaarwater wees het al haar gasten een schitterend, inspirerend en dwarsem najaar. Scootmobiel Friesland wenst het jou een zoen en mobiel 2018. In onze showroom in Sydney vinden jou een rom assortiment van luxe en comfortabele scootmobiel. Ziek je jou een uniek cadeau of een relatiegeschenk? Battle in Langwaard het een grote collectie van oude Friese landkaarten. Honderden dorpsgezichten, staatsgezichten en decoratieve printen. Voor een waardevol geschenk google je Battle Gallery in Langwaard. Voortaan krijgt u uw aanslag voor waterschapsbelastingen van het Noordelijk Belastingkantoor. Een nieuwe organisatie die belastingen heft en int voor Wetterskip Friesland en de andere 2 noordelijke waterschappen. De naam Hefpunt verdwijnt. Voor u verandert er eigenlijk niets, alleen een andere naam op de envelop. Alle lopende zaken en afspraken die u had gaan automatisch mee. U kunt het allemaal teruglezen op noordelijkbelastingkantoor.nl. Dus, voor een waardevol geschenk google je Battle Gallery in Langwaard. Takum Wieke op Omroep Friesland Televisie. Viel de nacht. Praten over het leven. Stilwezen van de natuur. Piekerje over het zuster. Dreamen over een nieuwe dag. Op een unieke locatie midden in de natuur op het Ameland praat Bart Kingma met oud-volleyballer Jan Postuma, mediavrouw Marijke Roskam, zenmaster Riens Ritskes, stemkunstenares Greetje Bijma en burgemeester Been Bilker. Takum Wieke van 1 tot en met 5 januari om 4:05 en daarna alle uren op Omroep Friesland Televisie. Goed nieuws voor alle buiskluisteraars. Bij Kanaal Digitaal ontvang je meer dan 400 zenders, waarvan 60 in HD, met gratis Europese topfilms on demand. En met de Kanaal Digitaal TV-app kijk je waar en wanneer je maar wilt. Het basis HD-pakket is er al vanaf €22,95 per maand. Kijk op kanaaldigitaal.nl. Kanaal Digitaal. Ontdek iets bijzonders. Goeie voornemens voor dat nieuwe jaar? Verhoring van bank misschien? Stap oor naar Regiobank in 2018. Open je rekening bij een regiobank bij jou in de buurt. Ont middernacht. De 100 grootste Frieske hits. De Frieske Top 100. Harm Wijstra. Nummer 34. Samar hakte als een zwarte stobbe in het watervoen. Samar had die mooie vlerken en die kopkut bejoen. Net meer vliegen oer de heide, oer het wetter, oer de kruiden. Net meer jongen van de zinnen als de dagen weer beginnen. Moon dan bist al op verjitten, alles maar snel achterlitten. Het wetter neemt die verder mij. Er is net een die ton die schreeuwt en morgen komt weer naar je dag. Als ik een protter weer, dan vlieg ik vrij van alles terug de lucht. En ik die niet chemisch zin en van niet kreeg ik me nog. Want dus hij dat weer vrotter en dus met mijn oude snotter. Dus bokken die toch dat schiet vaarde op een kotter. Maar ik wil mij net binnen en de vrijheid ondervinden. Dus ik vlieg en zocht het avontuur. Vrij van thuis, oer de bjemmen en het kruis op het toer.
groter dream. Ik voelde me gelukkig, blied en vrij, liek als een band. Maar niet denken dat het rotte trok, jaloerskes op een protter. Hoe net langer daar moet zitten, was die protter vlug verjitten. Ja, mijn leven zo bedjeren, want ik protters mag verstjeren. Ik vleen ik als een protter in het roem. In de vierte komt er dan, ik werd het zuster van een jong. Nee, ben op 34. Grits en de versopen protter. Omroep Friesland, de Frieske Top 100. We zien van die noemers van het project Boudewijn de Groot. Ja, wat is het nou? Boudewijn de Groot vanzelf. Maar op zijn Fries wordt er Boudewijn de Groot in het Friesk. En Boudewijn de Groot, die had ik een reactie op dat nummer. Dank je wel voor de Friese vlinder, of liever spreeuw. Een mooie versie waar ik uiteraard geen woord van versta. In eerste instantie klinkt het als iets Scandinavisch. Mooi gezongen ook met handhaving van het fraaie originele arrangement. Nou, die kan Grits in haar boezem stekken. Grits die is vanzelfs van Grits en Grieze. Duo dat Grietsje Melgers mij Ouderot Douwe van der Werven vormt. En dit weer dus een uitstapje, een succesvol solo-uitstapje van Griets. Want zij staat daarmee op nummer 34 in die Frieske Top 100. Ortiz Joen, 31 december 2000 in Omroep Friesland neemt hij mij richting het naar hier. Met de mooiste Frieske muziek. Doe haast het bepaald hokker volgorde wat voorbij komt. Dus massaal stemt. Kom ik massaal foto's en berichten via de Omroep-app binnen. Moest ik een bericht mailen, dat ken ik. Want het schijnt dat de WhatsApp-service nog heel die plotlight. Maar de Omroep-app doet het trouwens wel. Maar mailen mij top100@omroepfriesland.nl. Akke Prins, die stuurt een goed 2018 wensje. Groetnis Silver de Poes. Jeannette, die stuurt een beetje cultuur voor de jeugd. Met de Frieske Top 100. Met een mooie foto erbij. Alle keer op een bank zitten zij daar van de Top 100. Leeuwen van der Veen, die stuurt mij een prachtige foto van de groep. De trekzachtgroep Seis Tinten Gries uit Van Woorden. Nou, dat is een mooie variant. Zij wens je Elsnie een muzikaal en vooral een zo'n 2018. Sandra Adema die appt Koekoek. Verder, Tuut van Nadie. Ja, zulke briochtjes, dat mij ik alweer. No beste mensen, we zitten hier op de jitje van Jelly Kroes. Het Blauwhoes. En daar zit je in een auto skieten. Ja, dat kan gebeuren. Maar als je dan niet zelfskip bent, dan is dat wel... Ja, een beetje gênant, hè? Ja. Nou, net de volle afskieten daar, maar... Waar ik een kaartje van u gekregen had, een heel lokkig en zo'n 2018, dat schreeuwen Wiebe en Henny van de tienje. En Janine die stuurt een mooie foto in van haar paken en haarzelf. Hoi hoi, lieve paken, ik hou van die. Kusjes, Janine. Die berichtjes ben ik welkom via de Omroep Friesland app. En als die nou net op de telefoon of op de tablet had, dan zoek dat nou maar eens even doen. Kost het 0,0, het is helemaal vergees. Verder mij de list en auskieten sprutsen. Noem maar wat nou draait wordt. Als maar een goed harkje zit dat echt. Nummer 33. Else morgen jou de seizer en die wekkerke weer op. Staat uit de kooi, shit gauw in een klein. Ik smiet wat wetter om me hollen, door mijn ballen in het trom ben al de kleer. Om aan het werk te gaan. Ze zo'n jongetje in het wiefke door de door efter me dicht. Geen onderwijs met Joet naar Lelystad. Draai de kachel nog wat heger, hel je me maten op en jou dan gas. Hoors ben wij wet te let. Ben de chauffeur van het busje van de baas. Vleen alle dagen naar de polder, met Johannes, Kees en Klaas. Ben de chauffeur van dit soortje efterien. Maar breng ze alle keer te plak, als het uitro waren wie. Ben de chauffeur van het busje, chauffeur van het busje, chauffeur van het busje van de baas. Bij het veen dan jouw Kees en Malverdel is altijd sloeg, doch zien op een ticht. En Klaas vertelt een mopje vanzelf weer hoe de seks, ja hij had eeuwig een smile op zijn gezicht. Johannes zit te stenen op alweer een dikke skate, het ruutje iepen, die bjentje lucht eruit. Het is hier net de hutje, do liek is vol verratten, nou net weer, want dan skop ik die eruit. Ben de chauffeur van het busje van de baas. Vleen alle dagen naar de polder, met Johannes, Kees en Klaas. Ben de chauffeur van dit soortje efterien. Maar breng ze alle keer te plak,
als ze dijtro waren en wie ben de chauffeur van het busje. Chauffeur van het busje, chauffeur van het busje van de baas. Wat verder dan de lemmer om een bakje bij de pomp. Ik maak pisje, Johannes maakt wat meer. We lieten Kees maar lezen, want die jongen is zo min het laatste slokje en dan stenen wij bij kleer. Mij en Dick jaloeren, dan kennen wij ons werk. Kees oppert en wij stelen het riet. Metsel je de hele dag, meer dan 1000 stien en joes naar hoes, maar mooi hetzelfde lied. Ben de chauffeur van het busje van de baas. Vleen alle dagen naar de polder met Johannes, Kees en Klaas. Ben de chauffeur van dit soortje efterin. Maar breng ze alle in de plak, else dijtro waren wie. Ben de chauffeur van het busje, chauffeur van het busje, chauffeur van het busje van de baas. Ben de chauffeur van het busje van de baas. Vleen alle dagen naar de polder met Johannes, Kees en Klaas. Ben de chauffeur van dit soortje efterin. Maar breng ze alle in de plak, else dijtro waren wie. Ben de chauffeur van het busje, chauffeur van het busje, chauffeur van het busje van de baas. Tien foto of bericht ik ben de Frieske Top 100 op radio, televisie, internet. Zorg je dat de app van Omroep Friesland op die telefoon hast. Hij is vergees voor Android of iPhone. Start de app Klik op appke en stuur die foto of bericht. En voor als het wist, bist op radio. En tv. Nummer 32. Viertje wienen wij als viertje. Ouder heb wij grif net west. Doof is bij je mom geen mooike. Ik weet het alle jaar nog best. Het wie simmer en ik fietste, hield dit je hoes voorbij. De 16e toen en lakest, ik wie stapelgek op dij. Eerst een bloeske on mooi knoopjes. 15 knoopjes lits en blauw. Knoopje 1, verlegen, probeer ik wat uit. Knoopje 2, doe joegst mij samen een tuut. Knoopje 3, ik hier het zuiver haast net meer. Maar bij het vierde mast ik wachtje, onthoor een keer. Eerst een bloeske on mooi knoopjes. 15 knoopjes lits en blauw. Joes, dan winnen wij te jaren. Wat wie het spant elke keer. Stiekem starig jusjes vierder. Elke jongen een knoopje meer. En ik voelde me zo lokkig. Ik wist ze wees mooi daar. Leest me maar wat pillen en de tijd die vleert voorbij. Eerst een bloeske on mooi knoopjes. 15 knoopjes lits en blauw. Knoopje 4, voorzichtig nam ik de trier weer op. Knoopje 6, doe wierst mijn eigen leven pop. Knoopje zon, ik hier het zuiver haast net meer. Maar bij het 8e mast ik wachtje, want door een keer. Eerst een bloesje on mijn knoopjes. 15 knoopjes lits en blauw. Je momke een strapjere wies avontuur voorbij. Dolve van een 15, verder ben ik net kan bij die. Eerst een bloesje on mijn knoopjes. 15 knoopjes lits en blauw. Knoopje jongen, ik aaide even stroot in hier. Knoopje het zien, nog 9 keer ik met die saffier. Knoopje alwe, ik hier het zuiver haast net meer. Maar nooit 12e kan er nooit meer. Nog een keer, eerst een bloesje on mijn knoopjes. 15 knoopjes lits en blauw. Eerst een bloesje on mijn knoopjes. 15 knoopjes lits en blauw. Pieter Wilkers en de Knoopkes. Omroep Friesland. De Frieske Top 100. En die zat ze dat dan heel mooi zeggen. Steady.
op 32, want daar stiert de vlinder hier. Deze knoopjes van Pieter Wilkens. En daarvoor het busje van de baas van Gedobber. De man van de Tilla ben dat. Geert Hager, Douwe Wobbers en Brugt Vries. Zij binnen vanuit de Tilla dat illustre trio begon. En haar busje die is trouwens een nieuwe APK-scrollers op Facebook. Want het noemen ze nou op 33 in de top 100 van Omroep Friesland. Alle stemmers bedankt voor het stemmen, zei Gedobber. Maar proot er wel een beetje uit dat ze het noemen wel wat heger hebben willen. Nou ja, waar weet, tak hem hier, want het is zo'n dij. Die stem is heel belangrijk in de Friese top 100. Daar bepaalt hoe heeg die nummers komen. En we komen heel iets heger in de lijst. Dat wordt ook heel iets spannender. Want er binnen dus die weten nog net waar de top 10 helle ha. Dat weet eigenlijk net in. Een paar mensen hier bij de omroep weten dat. Maar heel veel muzikanten zitten toch echt wel in spanning. Ik neem een Wiebe Kaspers bij gelijks. Ja, nou ja, we houden de spanning erin. Want ik weet het echt net. Ik weet wel dat we nou komen aan wat berichtjes weg. Want echt, het gaat mal op zo'n audition. Ja, misschien had het wel heel druk gewoon jood. Met kabit zitten of oording of waljekoeken eten, bakken. Ja, neem het maar op. Dan hing ze nou lekker even onderuit op de bank. Het eerste lot al klaar van Joen. En dat wordt al wanneer, maar ja, je mag toch zo'n ding ha. Het zult al gebeuren, hè. Het is maar een wekker rust en als het al zo'n klapper te pakken. Maar even een berichtje sturen of een foto naar de Omroep Friesland app. Het kind vergees. Martine Samplonius die stuurt een foto van haar paak en beppe. Leven paak en beppe. Op naar nog 50 jaar houdelijk. Echte leefde. Dikke tuut van Martine. Oege Bakker die stuurt een foto van waljekoeken in het vet. De laatste in de oven en dan met de beentjes omhoog. En voor iedereen een goed begin van 2018. Piet van der Meulen. Alle sammelers in de Wraad. Een protoweeltawenske groenes van de meesterzager uit Frieske Pjel. Met een foto erbij van een miniatuurautoke. En een Duplo-popke. Ja, dat ken je alweer. Ik plus bestier is de beste combinatie. Ook weer afspreken in 2018 toch. Hou zoveel van jou. Kusjes Annemarije. Mijn foto erbij van 12 famkes met een gezichtsmasker op. Superklasse Noord wenst iedereen een voorspoedig 2018. En weer hopen op een mooie winter. Deze foto is 21 jaar geleden. IJsspeedway op het IJsseleen. IJsselmeer zullen het wezen bij Hinderlopen. De foto is in die op het dier is mij een soort van raceauto erbij. Zo, dat was nog zo'n mooie winter. Piet Paulusma komt dadelijk nog voorbij. Hoe het waard van dit seizoen. Ja, die winter, dat zit nog net op. Lokkig naar hier in zo'n 2018 groetjes komen van Jara, Tanja en Hans uit Koudem. PS, ik ben Jara en ik typ dit en ik ben bang voor vuurwerk. Net benauwd wezen, maar net er dichterbij te komen. Gewoon achter het les zitten zien en dan komt het helemaal goed. Witske Stuart, Joen, Jouke en ik aan het bier. Heid en mem. Ja, er zullen wel meer mensen aan het bier gaan, denk ik. Ik daarvoor drink met mate, hè. Dus nou tijd voor toch wel even een gevoelig momentje. Ik heb even een tempootje leger. Mij Arnold Posma. Mij ik dan bij dij. Als de oorlog komt, ik en in een hinne, maar ik dan bij dij. Als er een clubje komt, kan mij er net die fine, maar ik dan bij dij. Als er een afspraak is, waar ik net of het waan kan, maar ik dan bij dij. En moet ik dan wat wezen, wat ik nog niet eens west ben, maar ik dan bij dij. Maar ik dan bij dij wezen, ik ken in de Oosterplaat. Lezend in die jermen, viel ik mij op mijn gemak. Want als ik bij die ben, mooist je altijd bij mij. Kom wanneer als het worst, ik hoor een kiemen voor die vrij. Als er onwaar komt en als ik dan bang ben, maar ik dan bij die. Als joene valt en het is mij te tjuster, maar ik dan bij die. Als de mooie tijd komt en ik ben vereerlijk, maar ik dan bij die. Als de liefde komt en ik ben er wis van, maar ik dan bij die. Maar ik dan bij die wezen, ik ken in de Oosterplaat.
Lezend in die jermen viel ik mij op mijn gemak. Want als ik bij die ben, moest je altijd bij mij. Kom wanneer het borst, ik hoor een kamer voor hij vrij. Maar ik dan bij die wezen, ik ken in de Oosterplaat. Lezend in die jermen viel ik mij op mijn gemak. Want als ik bij die ben, was je altijd bij mij. Kom wanneer het borst, ik hoor een kamer voor die vrij. Als het ooit dan komt en als ik dan bang ben, moet ik dan bij die. Als het ooit dan daar is en ik ben alleen nog, moet ik dan bij die. Bij die. Wat is de morgen van eenzaamheid? Op al het kind vol liefde en langs benijdij. List al het kind dat ik van bien op mijn tosken bied. Is door mij koele en skriebel of is dat voorbij? Als de eer vergeten is, voelt het goed dat ik raas, dat ik die mis. Kist dan leven naar de liefdesheer. Nee, dat ken ik echt niet meer. Lis mij gewoon, stier van de morgen van bitterheid. Sluist door de potten en dorst als het mij net meer kist. Ik ken het net om dat ik mijn ziel en mijn zieligheid. Dielen moest mij de vrouw die stoot net meer best. Dat is alles verdienst. Bist du blied dat ik dir geen van verdriet. Kist du leven naar de liefdesjen. Nee, dat ken ik echt niet leeuwen. Als het het van binnen blikken kind, loopt de twijfel dromen. Niet wat ik doe, je had mij vertrouwen. Niet wat ik viel, je had mij nog hoog. Kist al leven naar de liefdesjen. Nee, dat ken ik echt niet leeuwen. Als het het van binnen blikken
De nummer 30 van de Frieske Top 100 van 2017 is van Vangrail en Libbenij de Leefde. Omroep Friesland. De Frieske Top 100. En daarvoor op 31 Arnold Posma mij ik dan bij dij. De Frieske versie van dat nummer van Claudia de Brij. Mag ik dan bij jou? En dat nummer dat zakken trouwens. Kwam van 23, zakken naar 31. Vangrail, ja, die doe ik toch ook even naar onder. Van 14 naar 30. Is toch alleen een reden om bij Reinoud Ritsma te bellen. Goeie jongen, Reinoud. Hey, Arn. Hoi. Ja, dit is wel spietig. Van 14 naar 30. Nee, dat valt reuze mooi. Ik kijk gewoon 2 keer in. Vandaag had ik noem maar cover en dus je nog maar 12 keer. Dat noemen ze natuurlijk Leven naar de Leefde. In de Friese top. Hoe geweldig is dat? Ja, dat best ik een man van het positieve, ja. Want die 44 is dat van Freek de Zwetser. Ja, wat een versie is dat, hé. Ja, jong, maakt het mooi. Als je denken, alle mensen zijn natuurlijk hoe is het waar die van Leven naar de Leefde. We stemmen op Leven naar de Leefde. En als je net even via natuurlijk Freek de Zwetser is. Hij is natuurlijk in de gaten. Dus als er weer vanzelf al die stemmen van Freek de Uurtuig kwam hier, vanzelf nog meer niet. Ja. Maar dat is altijd een beetje positief. Sarcastisch begin. Hey, de verbinding is net helemaal optimaal, Reinoud. Oh nee, ik zeg alleen boete tegen. Want do best van die jongen denk ik gewoon ek ontwerk. Want ik ben mijn soort meest niet ontwerk binnen. Door zit in die band Vangrail en je zal het denk ik jongen. Want dit is een jongen voor een feestje, toch? Ja, zeker. Wij spelen altijd jongen. En het ene hier stemmen in Appelskeer. Maar we stemmen jongens stemmen dus in Frusteveen. Dat is heel uitverkocht. In Oorlogen weer uitverkocht. En dat is wel heel snel. En dat is ik wel heel hartstikke leuk. Dus dan jongen om Oorlogs in. En dan beginnen wij in het centrum van Frusteveen in een grote tent. Dat gaan we spelen. En morgen spelen we in de Rijp. Dus ik get nou wel ik get gewoon terug. En we hadden dit hier over de 100 shows hebben die in mijn Vangrail. Dus dat is heel druk. En dan maar de omloop erbij. En dat is hartstikke mooi natuurlijk. Het is een prachtige hier, wat dat dan belangrijk Harm. Ja, en dan 6 januari nog. Avas Live in Amsterdam. Ja, dat ligt er ook net om. De Frieske Joen, nee, dat is natuurlijk hartstikke leuk. We staan met de met Pieter Wilkes, mooi Gerbe Douwstra, Tim Douwsma. En mooi de Kast en Elske de Wal. Dus ja, dat is een hartstikke mooi joen. En er zijn nog kaarten, dus mensen kunnen nog steeds zeggen van naar de grootste naïefborrel van Nederland en bollen heen als Fries. En dan gaan ze naar Avas, of de Heineken Musical, zoals dat vroeger heette. En dat is natuurlijk een heel mooi feestje. Ja, want het is rond de 6.000 mensen, dus dat kan een prachtig feest worden. Nou, eerst deze jongen, is het net vervelend trouwens om op te treden? Of vast een jongen van, ja, lekker optreden? Ja, nee, ik hield van een beetje, ik moest van een beetje wat presenteren. En hier tegen mijn jongen die zei van ja, het lijkt het wel als je muzikant bent, dat je dan, als je één keer dat wend bent om te spelen, dat je die behoefte altijd hebt om te spelen. En dat is eigenlijk wel zo. Het is een soort van verslaving. En dat hebben wij eens alle keer. Ik weet heel goed dat bijvoorbeeld onze gitarist, dat we even pauze hebben, maar de band, we gaan een show en als die pauze voorbij was, ik wil weer spelen, weet je wel. Dus dat is wel grappig dat zij bij u heerst, zeg maar. Wij willen gewoon altijd wel spelen. Dat is het mooiste wat er is. Tenminste, dat vind ik wel. En ik doe het al meer dan 5 jaar niet. En dan kan ik me ook maar vertellen. En dat is natuurlijk helemaal fantastisch. Het is een brand die uitkomt. En en dat ik dan het artist jong spelen, maar ik maak misschien eens keer en ik ben naar Frusteveen te spelen. Dus ik zit het altijd hier, zit ik even nu bij Hart en Mem. En dan rijd ik in de auto, ik naar Frusteveen te en dan tik je om 1 uur, tik je wel af. En dan is het een dik feest. Dus dat is fantastisch. Ja, nou, dat is prachtig. En die verslaving, ik zeg van de week toevallig een documentaire op Bruce Springsteen. Die man had hetzelfde. Want als hij thuis zit, wordt er heel ongelukkig. Ja, heb ik. We hadden wel eens aan een weekend hadden dat we dan één keer hier of zo, dan hebben we dat we een weekend thuis zitten. En dat is gewoon helemaal kloten, zeg maar. Dat willen we net. We willen gewoon spelen. Dat is het allermooiste. 2020 een fantastisch hier, zegt over Vangrail, maar 2018 wordt weer een smoordrok hier. Ja, we gaan nu al echt dat in principe, ik geloof dat er nog 4 zaterdagen in 2018 die nog beschikbaar binnen. Dus dat is wel heel bijzonder dat het zo snel gaat. En we kregen van de week een telefoontje van een man die zei ik wil die boeken van 2023 en maak me niet uit wat het kost. Dan wil ik gewoon de stookkomst. Dus ja, dat is natuurlijk wel heel grappig wat dat dan gebeurt. 2023, Reinoud? Ja, jongen, dus het is, ik maak nog wel even trok in, want als kind net. Nee, maar het is wel oranje, bro. Nee. Nou, dan mag geen vuurwerk van de jongen? Nee, absoluut niet. Daar ben we heel voorzichtig mee. Dat is wel goed als het zei, dat er wel dingen. We hebben nou skiën, snowboarden, maak ik heel graag drama. Dat doe ik nou toch in op een andere manier als dat ik het vroeger deed, omdat ik natuurlijk muzikant ben, maar het wel spelen.
Speel je jongen dus in Soesterveen uitverkocht zeel. Ik wens je die hele noffelijke hierwissel, Reinoud en de man van Vangrail. Ja, daar echt hetzelfde, jongen. En dat is een geweldige hier van die mooi. Dat hoop ik in elk geval. Dankjewel. Oké, hoi hè. Hoi. Reinoud Ritsma, wie dat. En ik zocht naar de briochtjes. Het wordt hier echt wat warm in de studio. Mijn producer Martine die zit direct te puffen en te blazen. En voor de mensen die televisie horen, dat liep het haast van sauna. Maar ik ga even met Ronald praten, de man die de briochtjes bijhoudt. Die zei, Harm, er komen op dit start 24 briochtjes in een minuut binnen. Dat betekent om de 12 seconden komt er gewoon een briochtje binnen. Ja, daar kun je alleen maar van genieten. Ja, dat vind ik toch wel heel leuk. En ik geniet je ervan. Ik geniet je er gewoon voor een volle 100% van. Ja, dat doen wij ook. Dus briochtjeskist gewoon nog sturen naar de Omroep-app. En hoe app sprutsen en WhatsApp, dat leidt uit. Ja, handig op zijn hart is, Joen. Ik was op meestal zitten dan voor dadelijk in de stress. Nou, goed, nice. Want WhatsApp, die had alle servers ook weer bijgepleerd. En die docht het ook weer. En hoe de servers sprutsen. Wat voor waar krijgen we, Joen? Piet Paulusma, die vertelt het hier. Joen, misschien eerst nog wel even een wat langere droogwaarperiode. Maar het waait stevig. En dan terug naar vannacht. Ik roen de inwisseling, dan binnen de buien. Buien me kon ze op tongen, me kon ze op windsteden. Soms ik even flink wat ruim. En de temperaturen liggen vannacht om bij de 6 graden heen. We moeten morgen, maar weer even in het naïerzwaar zien. Wij gaan verder met de list. Gesina van der Zwaag komt voor zien met Gabriella's song. Is dit op... Ja, wat voor nummer staat hij? Dat noemen 29. Sakkert van 26. De Gerrit Meij van zelfs. De Bazuin. Dit is de Frieske Top 100 bij Omroep Friesland. Voor de tijd die ik kreeg op ieder. En mijn langst me had mij gebracht. Wat ik miste en wat ik kreeg. Dus is dit de wij die ik kies. Mijn vertrouwen groter als woorden. Dat liet mij een liedstykje zijn van de hemel die ik neer voel. Ik wil vielen dat ik leef je alle tijd die ik had. Zal ik leef je elke dag. Ik wil vielen dat ik leef je weten dat ik wezen mij. Ik kon mezelf altijd wel verstaan. Die gedachten liet ik maar sliepen. Misschien ik wel geen elkaar. Als de kracht om te bestaan. Ik wil leef je gelukkig wezen wat ik ben. Als een sterke vrije vrouw.
in het leven Ik wil willen dat ik Gabriela's lied. Gesina van der Zwaag en de Bassuin. Een terecht applaus. De nummer 29 komt van 26. Dit hier dus in die Frieske Top 100. Omroep Friesland, de Frieske Top 100. De helptjensten die staan massaal paraat in Friesland. Want ja, het is toch altijd een risicovolle nacht. En de brandwacht die moest van Jon al in actie komen voor een uitslaande squarebrand in Snits. In de square onder Campiersstad. Daar staan op dat tijd nog een aantal gasflessen. Die binnen de weihellen en de brandwacht hier de brand al vrij rap weer onder controle. Het is nog net bekend hoe de brand ontstaan kon. Mogelijk is er vuurwerk in of bij de square te landkamer in de brandvlijn. Er is net één bij verwonderrekken. En een toch wel vrij wat bizar auto-ongeluk aan het eind van de middag in de Damwart. Een auto die het daar op de Dr. J. Botke paard troch een vuurbult, vleeg in de brand, ried een hiem op en ramde daarbij haast een wenhoes. Een auto die op oprit van het hiem stier die rekkers kon scheren troch het ongeluk en een pad van de tun is al baand. De brandwacht had het vuur blust. Het is nog net bekend of de bestuurder van de auto verwonderd is en de oorzaak van het ongemak is echt nog net duidelijk. De politie die doch ter onderzoek. Nee. Ja, de Frieske Top 100 die gaat richting in. En uw verslagjouwers die ben ek op een paard. Dadelijks op een paard voor de Frieske Top 100. Bij Drachten Bakkerveen en Semar, zei Andries Bakker op Twitter. In tjenstelling, ta Erik Enema ha ik geen gitaar mee. Erik Enema had wel een gitaar mee en die is richting Beestersweg. En die orenbijdrager die sluit dus over het cryptisch. Erik, waar bist ho? Doe best in huiskamer te zien. Ja, ik sta in een huiskamer in Beestersweg. En ik zei ze krijgen van ik ben thuis bij een troubadour en dat wie eigenlijk wat een dwaalspoor. Want ik ben wel bij een troubadour, ik ben wel in een huis, maar net in het huis van de troubadour. Nou, ik zult net ingewikkelde maatje. Adrie de Boer, de troubadour die ik het door heb, is bij Vreun hier op visite. Ja, en als een troubadour op visite komt, dan wordt er natuurlijk muziek maken. En we kwamen hier binnen en ze ziet er al helemaal klaar voor. En ze spelen nou even een lied stukje van een veske dat net Friestalig is, maar wel heel mooi. I will wear the green willow and gold around my head for a child melon to dream. And then you want you ask me the reason why I'm wearing it. It's all for my true love who's far, far away. It's all around my head. I will wear the green willow and gold around my head for a child melon to dream. And then he wants you to ask me the reason why I'm wearing it. It's all for my true love who's far, far away. Ja, ik zoek deze klap even van hemzelf. Dan is er nog een beetje applaus. Dus net in de huiskamer van Adrie de Boer, maar wel bij Adrie de Boer. Adrie, doe je met elke audition zo'n ploegje bij elkaar? Dit is nou het tweede jaar dat we dit op deze manier doen. En dan ligt mij echt mijn muziek erbij. Verleden hier toen hier wat al te volle windjes op denk ik. En toen zullen we nog een heel mooi versje opnemen. Maar toen vergeet Loertsman iedere keer de knap aan te doen van de opnames. Dus, maar gelukkig ik. Die opname is er nooit kan. Maar wij hadden in Proto Willem met elkaar. Ja. Hey, even hoe die zelf. Heeft vanmiddag nog optreden, hè? Ja, we zijn vanmiddag hier in de Boskip voor de wie en wat een godval in de programmering. En toen hebben wij voor de 40-50-plussers hebben we even een gezellige 12 weken aan in de Boskip hier. En daar hebben we wat muziek maken. En Piet had een DJ drive installatie en die hadden wat plaatsen eruit van de 60 hier tot nou, dat is een beetje, hè? Ja. En seniorenmuziek, ja, je hebt het al, ja. Nou, dat ben we zelf hartstikke al hier natuurlijk, dat hindert ik al je niks. Hoe spannend is eigenlijk zo'n Frieske Top 100 voor een Frieske artiest? Want erin staan liep het mij toch redelijk belangrijk.
Nou, het is natuurlijk heel bijzonder dat je erin staat. Dus ik heb mijn Veske Zoon heb ik er vanaf het begin al gewoon in staan. En dus dat is al voor elke keer, vooral in het begin vond ik dat nog spannender als nou. Maar het spannende voor mij nou is een beetje dat ik zelf ook een beetje vregen hier van meesten. Ik wil graag eens een keer een oornummer in de top 100. Hè. En kan je vertellen, dat is slagen, hè? Dat is slagen, ja. Op nummer 83 binnenkwamen. Country Roads is dan oude dikwerden. En dat vind ik geweldig natuurlijk. Dus je staat allemaal weer een bij de eerste 100 van de Savile 1000. En dat mag inderdaad neemt worden. Soms zit er net meer in. Nee. Maar goed, ja, hij had er altijd bol in staan. Ja, precies. En dus dat is prachtig. En nou weer een nummer erin. Dus het gaat gewoon lekker even, toch? Ja, super. Hey, voor z'n staat Oceaan Kerst. Wat brengt 2018 aan Adi de Boer? Ik hoop een hele grote muziek en vooral songs. En ik hoor dat iedereen maar betaal eens in. Protten willen, mooie muziek en vooral protten songs. Ja, prachtig. Dank wel. Stuurt me heel graag bij jongen. Ik wens je hem al jaar nog een hele gezellige jong jaar in Beetsersweg. Zal even een stukje ervan? Nog een heel stukje ervan? Ja. Nou, hetzelfde nog een keer. Ja. 1, 2, 3, 4. All around my head, I will wear the green willow, and all around my head, always round the day. And if anyone should ask me the reason why I'm wearing it, it's all for my true love, who's far, far away. Ze komen de artisan wel terug zaten jaren en acteren. Dankjewel Erik Enema vanuit Beestersweg. 28. Lietsmer wiefke, het hier in een kufke, zo dwart ze stil voor haar uit. Jaren van wachtje, hoopje en smachtje, en altijd maar uitje voor het ruut. Diezen vertijzen, in wanhoop beveenzen, zo wachtte ze altijd op hem. Soms glimkert ze even, want in haar beleven heet zij dan even zien stem. Maar net goele leef memke van mij. Als ik die verlitte, ik zal die meer vergeten. Mijn hart is altijd bij die. Net goele leef memke van mij. Hij wil emigreren, het in koen keren. Het leven die hem je te krap. Vertiezen in netten van regels en wetten. Voor de beslissing al rap. En hoe ze preken en hoe ze smeken. Hij woont naar Amerika daar. Al heel op het doelen, hoe ze linnen, maar goelen. Mijn jongen, dan mis ik die zaak. Maar net goelen leef memke van mij. Als ik die verlitte, ik zal die meer vergeten. Mijn hart is altijd bij die. Net goelen leef memke van mij. Doet het vleentuig omheen, je zij op een groenstier. Alleen zonder haar zoon. Doet vlak voor haar erven, haar dremen vervlegen. Doe griesde de toekomst haar om. Haar inleven jongen, werd zij zou ophangen. Het enigste wat ze bezielt. Verblinden terug trainen, hier terug haar hinnen. Wat hij haar streest heeft liet. Maar net goele leef memke van mij. Als ik die verlitte, ik zal die neer vergeten. Mijn hart is altijd bij die. Net goele leef memke van mij. Het kier hem
bijzonder, hij borken van wonder. Een farm, maar wel 500 kei. Grutskoe ze vertellen, als hij haar eens belt. Een schat is die jongen van mij. De heren verroenen, de bijltjes verdoenen. Hij hier te drok in de steed. En die heb in haar wist ze dat hij haar net miste. Toch had ze zien we het nog weet. Maar is net goele leef memke van mij. Als ik daar verlitte, zal hij niet vergeten. Mijn hart is altijd bij mij. Net goele leef memke van mij. Lietsmerger wiefke, het hier in een kufke. Ze stwarret, ze stil voor haar uit. Ze wachten en longen op haar lieve jongen. Maar hij kwam haar kant net veruit. Hij schreeuwde ter heerde dat zij dementeerde. Een brief naar het verpleegtehuis staan. Je moet haar verzorgen, ik zal het vol borgen. Als die het is, dan ben ik er samen. Maar is net goele leef memke van mij. Als ik daar verlitte, zal hij niet vergeten. Mijn hart is altijd bij mij. Net goele leef memke van mij. Net goele leef memke van mij. Net goele leef memke van mij. Nummer 20. Jan Bokje bracht mij juster Jon de groetenis van uw zonke Wopke, want die wie stoon. Ik waard ik genoegen om mij op begrafenis en daarom luts ik jou de pronk maar on. Doet ik best hoe kaambiet krekt of brul of twier. Ik ga niet weten dat uw zonke Wopke zijn familie hier. Uw mooie Katrien die zong een psalm wil zonke sjoerd. Haast verzoekte in zijn grutte hege hoed. Hoe is het, krijg ik eerst een slokje raas de liedse reden kei. Want als ik net een slokje krijg, nou dan verdom ik het aan mij. En de vrouw je koelde alle hier, ach heer. Uw liedse leven omke Wopke samen deed. Hij wie in het laatst ons zijn marij, vrij wat in de schieterij. Maar nu is die ja de stumper samen maar wij. Je de kisten tegen gong mochten bij u zonke Wop. Alle jaren nog eens een keer. Wat leidt er daar nou restig, zijt u's mooie Katrien. Za onschuldig krijgt als wie het een ben. Als ieder hield zijn lippen nemen kweer nog dien. Maar grutter soeplap, grutter smeerlap, meisken had er nee bestien. Maar door raas de jelle sjouk, dat is net weer. En raam dus mooie Katrien voor dadelijk zien het hier. En jelle skopt en omke sjoet die hol op de wek en Hansje mij. En doe weet in ene samar een hele vjochtpartij. Meisken help, hij docht me de op omke sjoet. En hij plofte op zijn grutte hege hoed. Die weduw was een skolsa plat, onder omke zijn grauw gat. En de stumperzegel ziet er op een pot. Doet hij uw rijnkaam zoet alweer van voor wij on. Omke zo ik stek hem neer, want hij wie poer. Maar jelle sippels die gaf mij de flessen kleer. Zij omke prioris en doe wie de ruzie oer. Omke zei, mijn hoed is plat, maar oor zit goed beslijn. En doet toch we maaien waar uw Wopke op boerenwijn.
En toen gongen wij op stap voorop Ronsjoerd. Op zijn kop die grote platte hege hoed. En we hinden dadelijks westgieder, maar net een herbersteen. Wat doet Sjoerd dat zich rapper, ho! We keep je drees nog hier. Ja, dat likt het mij goed als zij reden kei. Maar dan moet die zwopke ek nog een keer mee. Nou, wij winnen gauw bered, omke wat van de wijn nou zet. En die scoden wij doen onder het biljet. Jan en Godse Siepel stonden een partij. En de waard voor dadelijk zag aardig preur. En hij omgesjoerd op les net wies der best. Nou, dan hienen we er nog verloren bleur. Maar omke zei wij met weer voet, dus wat maar in de groen. Wij gaan wij verder op kaslijn. Geen nog een keer roem. En wij gongen weer op stap voor op Ronsjoerd. En die stapte nou al aardig goede voet. Hield al achter in de riegelen der zo'n liedse reden. Kei je langs al omke op leven, hij leven vrij en blij. Jan en Godse slipte restig op een wijn. En nu reist die Ruan al aardig op zijn eind. Doe ineens zo lang ik jet, ja ik bedenk me wel wat let. Maar die zonke stiert nog onder dat biljet. Verheerst die doe in een de hele riegelen stil. Dat ze zei, ja, daar help je een bliksem om. Wij mat weerom, want omke wopke mat ik mij. Dus beginnen wij maar weg van voor wij hoor. Want als de baas van spul er zelfs net eens bij is. Nou, dat vind ik van geen donder ons een hele begrafenis. Dus wij gingen weer om naar de kaslijn. En we smeerten omke wopke op een lijn. Voordat we gingen moesten wij de man nog een paar slokjes ha. En toen gingen we tegen Fleuren waarom het kerkhof daar. Doet wij daar wien moesten we eerst een slag in troon. En dus kopten we omke wopke in de groen. Lange get zijn uit ik meen, nu is de vaststelling wel dien. En nu keep je wij waarom ik nog maar in. De begrafenis van Omke Wopke op zo'n 20 komt van 24. En daarvoor het lied van Marian Venema. Het is 3 minuten van Johan. Het is echt omflijn die oorkes Frieske Top 100. En we begonnen deze shift van middag bij het verhaal van Sjouke Shampoo. Die zit vast in het bosk. Martine, de producer, die had even contact gehad. Nou, zijn auto is wel los en hij is op die het vertol worden tussen. Dus het komt toch al hier nog goed met Sjouke Shampoo. En er komen zoveel berichtjes binnen. We pakken er nog een paar uit. Lianne mij een foto van de Grijdenbaan. Hoop je dat we in de top 10 staan. Mij. Ja. Soms erin staan. Diana de Groot, die weet het. Die zit het zien over mij. Maar door mij is dan niks, deze Diana? Ik is niet. Nee, mijn lips als shield. Oké, nou radio en televisie gewoon horen. Douwe Jan die wenst het Else Sportclub Jereveen supporter een lokkig nijer. Nou, dan doe ik er een klap omheen en dan wens ik alle Cambuur supporters een lokkig nijer. Dat zoeken we, want daar wens ik wel eens aan vervelend hier voor Cambuur. Diana, die neemt het dadelijk zo. Dan wist het noemen hier natuurlijk, hè? Ja. Nou, succes. Nou, hè? net, hè? Nee, ik net. Nee, mooi is dat, hè? Ik heb hier een geheim listje. Alleen nog voor mij. Nee, net Jen. Nee? Net speaker. Nou ja. Nee. Dan houd ik de radio aan, mooi dat ik weer onderwijs in de hoes. En dan wens ik die daar aan de andere kant een goede hierweksel. En tak hem hier, dan is Wijstrap wijder gewoon weer. En wens ik iedereen een heel soort zoensta. En succes dadelijk, Diana, hè, met de hotel. Dank u wel. Mooi joe nog. Montemiddag bij Omroep Friesland op de radio. Een vliegende start. Een frisse doek in het naaier. Maar die beste weesken en die favoriete plaat. Van die familie, Borje of Frun. Montemiddag van hier hoor. Jacob Stelwagen en Arie Rovermaat. Een vliegende start. Waar had het grootste 54-plus wenningaanbod in jouw omjouwing? Is altijd dichtbij en komt de bewensingsconsulent gewoon bij jou thuis om al jouw vragen te beantwoorden. Woonzorg Nederland. Krijgt
Noffelijk wij in Friesland. Voor bedrijfscommunicatie, datanetwerken, wifi en camerasystemen stenen wij van Faber Telecom en Data en in het nieuwe bij graag van jou kleer. Een noffelijk en zo'n 2018 te wensen. Mooi Woonzorg Nederland, noffelijk en zelfstandig wenje. Zoek voor meer informatie op woonzorg.nl. Ameloon, jouw beste voornemen van 2018. Vakantiepark Klein Vaarwater wees het al haar gasten een schitterend, inspirerend en dwarsem naïer. Wierda en Partners Vermogensbeheer in Assen bedankt al haar klanten voor het vertrouwen het afgelopen jaar. En wenst iedereen een gezond en gelukkig 2018. Maak nu met Gigaset elke week kans op €500 shoptegoed bij de HEMA. Kijk op gigasetpromo.com. Goedemiddag. 6 oliebollen alstublieft. Als je er 10 neemt, krijg je 2 gratis. En wat als ik er 1 miljoen koop? Als je met ruim 1 miljoen FNV-leden bent, krijg je samen veel voor elkaar. Zo krijg je bij het zorgcollectief FNV Mensis een aantrekkelijke korting op je zorgpremie en veel extra's. Bekijk jouw voordeel op fnvmensis.nl/stapover. Gigaset is onder andere verkrijgbaar bij BCC. Nieuw Go deals bij T-Mobile. Iedere week superscherpe aanbiedingen op het snelste mobiele netwerk van Nederland. Deze week een SIM-only abonnement met 5 gig en unlimited bellen in Nederland en de hele EU voor maar €20 per maand. Waar wacht je nog op? Go! Caress Box Springs. Het mooiste sieraad voor je slaapkamer is heerlijk slapen. Je geeft jezelf al een Caress Box Spring cadeau vanaf €995. De Go deals bij T-Mobile duren nog maar 1 dag. Nu model Wendy's Choice van Caress. Elektrisch verstelbaar voor €1995. Scootmobiel Friesland. Wens het jou een zoen en mobiel 2018. In onze showroom in Sydney vinden jou een rom assortiment van luxe en comfortabele scootmobiel. Goeie voornemens voor dat nieuwe jaar? Verhoring van bank misschien? Stap oor naar Regiobank in 2018. Open je rekening bij een regiobank bij jou in de buurt. Binnen jou de Wally Koek en Ekkelzijt. Dan niet naar hier, maar wel lekker onder Molkwater koeken. Alle medewerkers van Molkwater koeken willen jou een prachtig, gelukkig, maar vooral zoen naar hier te wensen. Molkwater koeken, elke dag een feest. Woonzorg Nederland wees het haar hierders in 2018 een soort wenplezier. Mijn Woonzorg Nederland. Noffelijk wij in Friesland. Drukkerij van der Eems. De Lutsen, Viewer, Nieuwsgierig en Drive. En in 2018 stieren wij graag weer van jouw kleer. Op deze record warme Oudisdag koe ik zij even moeten staan in de wintertrui. Krekt even in de leiden en krekt even in een wetter hier in Haast. Maar ik kom wel mijn waskoging voor de afstekking van vuurwerk. Joen en vannacht een hudde wien. Maar joen en vannacht ik winstitten. In krijgt 6, in krijgt zo'n meer de provincie, in krijgt 8 in de kustgebieden. En er komen nog pittige buien. Ik zet het op mijn rietje. Joen, misschien eerst nog wel even een wat langere droogwaarperiode. Maar het waait stevig. En dan terug naar vannacht. Ik roen de inwisseling, dan binnen de buien. Buien me kon ze op tongen, me kon ze op windstitten. Soms ik even flink wat ruim. En de temperaturen liggen vannacht om bij de 6 graden heen. Nou, de wind uit het zuidwesten waai, krachtig of hut in het kustenwaardgebied, krijgt 6, misschien wel de krijgt zo'n. En meer de provincie is het een beetje rustiger. Maar die waskoging voor windstitten, die bloedt. Dan morgen, nee is daar. Het zucht er al je bed uit. De zinnen komt weer eens even weer om. Een paar buien, een paar pittige buien. De temperaturen zijn om de beide 8 graden heen. En de wind die komt uit het zuiden, zuid-zuidwest. En die is matig en vrij krachtig. Ja mensen, dan zetten we op naar het verluidjocht. Tiesje, een droege dag zet nog steeds. Dat kan alweer maar correct. Maar in de jontijd in de nacht komt dan het ruimwetter. Dan hebben we daar 8 graden. Waasje, met buien 8 graden. Tongetje, betiden buien 8 graden. En het waait betiden weer hut. Dus buurt het waar roeg en wierd. Nog eens een keer een waskoging voor het afstekken van vuurwerk. Hou rekening met windstitten en met pittige buien. En we moeten morgen
maar weer even in het naïerzwaar zin. Binnen jou de Wally koeken ekkelzet. Dan niet naar hier, maar wel lekker onder Molkwader koeken. Alle meewerkers van Molkwader koeken willen jou een prachtig, gelukkig, maar vooral zoen naar hier te wensen. Molkwader koeken, Eltse dag een feest. Goed nieuws voor alle buiskluisteraars. Bij Kanaal Digitaal ontvang je meer dan 400 zenders, waarvan 60 in HD. Met gratis Europese topfilms on demand. En met de Kanaal Digitaal TV-app kijk je waar en wanneer je maar wilt. Het basis HD-pakket is er al vanaf €22,95 per maand. Kijk op kanaaldigitaal.nl. Kanaal Digitaal. Ontdek iets bijzonders. Oond middernacht. De 100 grootste Frieske hits. De Frieske Top 100. Diana de Groot. Nummer 26. De contouren in het land, me verrode door de tijd. Het is deze hoe het veld, en ik weet me zelfs geen reet. In een doolhof van emoties gaat de tijd aan mij voorbij. Ik ren door aan de paden, weet ik je iets rond mij. In het veld, de moenen op het dik, ze binnen er net meer, het is net meer gelijk. Ik zag weer al de beelden, maar mijn stouw er net meer best. Is daar een grote leegte, ik viel een groot gemis. Het liek het krijgt daar weer heren ken. Het liek het krijgt dat ik geen verliezen ben. In het hart van mijn gevoel zal ik daar niet vergeten. In het hart van mijn gevoel bestaat bij mij. Ik denk waarom en ik voel dat ik bij mijn laatste koe. Vanaf de eerste dag. De woorden uit die brief staan in mijn holle skruin. Ik dwarm je terug de jaren. Net heb ik verdrukt. Zoals de wind mijn bukken jouwt. Uit ik dicht, dan zoek ik naar de lucht, tussen de wolken uit het lucht. Het liek het krijgt, dat ik daar weer heren ken. Het liek het krijgt, dat ik geen verliezen ben. In het hart van mijn gevoel, zal ik daar niet vergeten. Het van mijn gevoel bestaat bij mij. Ik denk waarom en ik voel dat ik bij mij de laatste koe. Vanaf de eerste dag zoek ik van verdriet naar de hemel op bewollen. Om daar maar om te kraaien is niet.
Vlinie hier nog op plakje 29, nou op 26. Het hart van mijn gevoel van de kast. Omroep Friesland, de Frieske Top 100. Een hele goeie joen, nog 3 oerkes te gaan in 2000 Santje. Begint bij mij alweer te kriebelien. We zijn al aardig wat oerkes onderwijs met de Frieske Top 100. En ik mooi die aantellen ont middernacht het nije hierin. En ik ben eigenlijk wel benieuwd, was dat deze laatste oerkes van 2000 Santje dost. Ik riet hierheen even zelfs en dan kom ik oer de Waardwaai en dan zeg ik boppen jou wat al dat prachtige siervoerwerk oer op boppen uitstekken. En doet ik de stad inriet, roept ik al die crew-dampen al. Nou, misschien bestoon nou ik wil vuurwerk aan het aanstekken. Of was een heel soort kort om dat om tolen voeren de loft in te shitten. Maar waar zit dan het oude hier uit? En wat voor hapjes staan er dan bij gelijks op tafel? Nou, ben al je dingen die is het al hier. Ik appen meest of terug jou meest. Dat kind toch een berichtje mooi of zonder foto te sturen via de Omroep app. Of stuur een mailtje naar top100@omroepfriesland.nl. En ze streamen binnen hier, al die leuke appjes. Elise die zei, ik heb een leuke dag met de squad van mijn ouders. De groeten van Elise. Wiebe Tobias, groetnis uit Lelystad, Varjimme, die ek voor de tv zitten. Nou, bij deze, Tiegetank. Bertus van der Meulen, gelukkig nieuwjaar vanuit Groningen aan onze Friese buren. Wat sympathiek. Rina Vissen, mooi een prachtige trouwfoto. Dat ze zelfs in een prachtige reerde jurk opstiert. In 2018 10 jaar samen. Ik hou van jou, mijn liefste, leefs, dien vrouwtje. Mooi treietuts is erachter. Jelke, we hopen je in 2018 op echt Easterien. Ja, waar net. Volle lok en zijn elke hier. De groetnis van Jil en San uit Damwoord. En ze hebben er een foto bij die dat ze op het i staan. Kim, die zei het een heel fijn 2018 Taweenske en een goeie verhuizing. Huid, dat is dan vetsen. Dikke tuten van Kim en Jordi. Nou, Tiegetanken, vooral in berichtjes. Kisten nog heel iets sturen dus via de app van de Omroep. Die kisten delhel je op die mobiele telefoon. Of stuur een mailtje naar top100@omroepfriesland.nl. Binnen we daar onder nummer 24 in de list. Vlinie hier nog op nummer Santje, Frederike Kleestra en de Grutte Grieze Vogel. De Frieske Top 100. Nummer 24. In een jest, in skimmeroren, maar je graag rust boeten steen. Boppen mijn grauwe loften, zag ik dan vaakst de vogels gaan. Grote kloften, sterke vogels, druwend op een noordenwind. Op naar vieren warme oorden, naar een loon vol zinneschien. Maar langs me zag ik nooit beweeg, en uit mijn het steeg dan omheen. Grote grijze vogel, kist om mij versteen. Nooit de bladeren vallen, wil ik mij daar gaan. De koude kille winter steert weer voor de deur. Liet mij zunsjes jongen in je vogelkoor. Ik wil bekjeld vergeten, de lange winternacht. Ik zil daar, ik wil jij, voor deze lietse vrouw. Liet mij moon maar glijden op een bloemenwaai. Sterke, grote vogel, neem mij mee. Ian gaat voor, hij is de koning van de regels lang en smal. Zonder eerst maar voske halen, geen zin wielken op en del. Grote leider van de keppel, hel je mij hier onderwaai. Sjochst al net dat ik hier kloom je, waarom neemst du mij net mij? Nog een keer gaat mijn hoorn omheen, maar om mij heen bloedt het leeg. Grote grijze vogel op die verre droom, zo ik reis gewollen, veilig warm en schoon. Draag mij oor de bosken en het zul
zal mij net bewegen en knip me levend in. Zet mij bij de segel op een gouden daai. Sterke, grote vogel, neem mij mee. Neem mij mee. Neem mij mee. Op waai naar de nummer 1. Omroep Friesland. De Frieske Top 100. Omroep Friesland. Nummer 24. Het reed misschien te grijden, de jong valt door de mar. Steen ze mij haar beiden en hij zocht nog rust naar haar. Ze steen voor haar een hutte van Paul en Lien en rijdt. Zijn hand leidt op haar schutte, hij wordt mij kwaad en heid. Uit hier haast 1500 verrode maatschappij. Ze leierden net onder, ze vielen haren vrij. Er is vaak wel wat kinderen, hij maakt soms op oorlogspaard. Maar werd ze ijs was stenen, nou dat wordt er niet waar. Doch had ze niet te klein, en al hebben ze geëerd. Het eten dat ze krijgen is de rijkdom van het veld. Het hier haast 1500, een naaie heerschappij. Ze boeren er net onder, ze bleven altijd vrij. De zinners kind al eeuwen door ons land, brengt de iedere mond, helse dag op mij. De ping helpt nog alle dagen om, de kiet verloren aan land, helse grens voorbij. Het redt misschien het kanker en de jong valt door de stad. Wat het een lied van nog een schootje aanst op bed. Ze jeuzelt 100 uit met de taal die mem haar bijbracht had. Maar hij droog het ruut en dat ze naar binnenkomen maat. Het hier nou haast wat toezen, Europa dorp het nij. Het famkes jongt en doen ze het, en laat het dan naar mij. De zinners kind al eeuwen door ons land, brengt de iedere mond, helse dag op mij. De ping helpt nog alle dagen om, ik geef verloren naar land, helse grens voorbij.
stukje zakken in de Frieske Top 100. Vlien hier nog 21, nou op 24. Else Greens voorbij van De Kast. Omroep Friesland, de Frieske Top 100. En we krijgen hele leuke berichtjes van je binnen. Die getankt ervoor. En dat kist ik nog heel dit insturen. Ja? Dat vinden we hartstikke leuk om van je te jaren. Deze wie wel heel bijzonder dat we dachten, nou, dan moeten we maar eens even achterom bellen. Chantal Sietsema, goeiemiddag. Goeiejoen. Oh, goeiejoen. Ja, sorry. Ben we net wend, hè, om jongens te presenteren. Nee, do stuurst een appje. Nou ja, dan mag je zelf wel even vertellen wat erin staat. Dat we leven nu los maar niet trouwen. Een huwelijksonziek. En wat het Ruben zijn? Die zei, doe jij niet net vregen, maar ik maar die vregen. Nou, moeten we Ruben dan maar even de kans Jan om daar te vregen? Of zit hij er net op te wachten zien? Meest beziekje. Want is Ruben nou bij jou in de buurt? Ja, er zitten maar zijn handen in mijn ouders. Oh, wat een spannend moment dit. Nou, dan bellen we Ruben even. Hoop ik dat het telefoon heeft. Met een wol opnemen zelfs. Ruben, goeiejoen, Diana de Groot Omroep Friesland. Hoi. Hoi. Dat was net vregen worden, toch Chantal? Nee, dat hoort niet zo. Dat hoort net zo? Nee. Oké. Maar, was dat dan misschien nog haar vregen? Ja, zeker wel. Oh, nou. Live op radio. Nou, op een knibbels. Ik wil bij me trouwen. Dat wist. Jee, applaus! Nou, geweldig. Wat leuk. Lokwenske. Dankjewel. Nou, gong je nog wel een beetje op een knibbel, Chantal? Nou, ik zie hem wel. Maar ik denk dat een knibbel eerder gaan zijn. Nou ja, weet je, dat Kim letter altijd nog een keer oerdwan of weet ik volle wat. Maar het hege wordt het rutje hem zullen trouwen. Daarom. Nou, superleuk. En nou ja, dan 2018 zullen het dan even tingst? Nou, maar zou het zijn 2018 wordt is hier. Of we dan ik al zullen trouwen, dat zullen we dan wel. Maar bij mij is het beste ervan. Nou, superleuk. Hartstikke mooi. En wat vinden, want het is bij die ouders thuis? Ja, ik ga voor jouw zussen, die zitten hier al aan mij aanhang. Oh, nou, ben die nou ik op tuin of? Jongens, wat zie je me eigenlijk? Mensen klinkt super. Oh, nou geweldig. Hartstikke leuk. Nou, ik zou zeggen, drink er even niet extra op dan. En een gezellige joen en hartstikke bedankt voor die leuke appje. En Ruben doe ik, hè? Maak je er wat moois van, te jaren. Bedankt, hè. Oké, hoi. Yo, hoi. Chantal Sietsema en Ruben, nou, die zullen dus trouwen. Wat leuk, een huwelijksonderzoekje live in de Frieske Top 100. Nou, hebben we dat ik maar bij mij kregen. Prachtig. Krijg ik nog horen-appjes binnen van mijn zuske en haar oude, maar toch supersnelle rakker. Triatuties, dat is een hinder. Een bruin hinder. Dat is in ieder geval op de foto te zien. Ik wens je mijn vriendin en toevallig ik nog collega's. Loes, Joke, Carla, een zoen en lokkig 2018. Dat stuurt Rietje Griepstra. Hoi, hoite men Pander, ben je al onderwijs? Een dikke tuut, WS en Alice. Nou, ik hoop dat ze het jaren en dat ze dan even een brugje doggen. En Stefan uit Velsenbroek, die bellen u krek naar de redactie. En die harken dus van uit Velsenbroek in Noord-Holland. En die vindt het zo leuk om naar de Frieske Top 100 te luisteren. Nou, wij vinden het hartstikke leuk om dan van die te jaren. Dat is het weer gezellig, vindt daar in Noord-Holland. Prachtig. Nou, maar we vinden maar de list. Plakje nummer 23 ben we bedarren. De Hoenekop en Strawelte, maar de herder en de wetterhoen. Waar kan ik nou nog vertrouwen? Waar kan ik nou nog vertrouwen? Waar sluit ik Jood nog verbonden? Sluit ik Jood nog een verbond? Ken reis maar twa bedenken. Mijn herder en mijn wetterhoen. En mijn wetterhoen. Bijke kwispelt dat ik thuis kom. Wie mijn herder hak bescherming voor. Waar kan ik nou nog vertrouwen? Mijn herder en mijn wetterhoen. Alles zie ik op een regel. Een baan, een auto, een huis. Hier is de roos van mijn leven. Bij die zie ik alles dat ik hoef. Maar van de baas
bij het UWV. En toen had de bank mijn hoes verkocht. Je bang, je hield en geen hoes meer. Toen kreeg toen ik al gauw die nog. Waar kan ik nou nog vertrouwen? Mijn was dat ik je nog vermoed. Geen reisman kwam meteen. Mijn herder en die werd erom. Buiten wist wel dat ik thuis kom. Wie mijn herder raakt bescherming kon. Waar kan ik nou nog vertrouwen? Mijn herder en die werd erom. Dan zet dus mijn Kia op die namen. Dan wennest ik samen bij een hoor. Ik kie naar mijn beste maat om Rita. Maar daar is mijn Picanto voor de door. Het was bij al heel lang op een hechte. Toch ik het al die tijd net zo. Nou lees ik in de televisie door. Mijn herder en mijn waterom. Wat rij je fjouwer? Waar kan ik nou nog vertrouwen? Hij was dat ik nou nog verboden. Geen reisman kwam meteen. Mijn herder en mijn waterom. Buiten wist wel dat ik thuis kom. Wie mijn herder raakt bescherming voor. Waar kan ik nou nog vertrouwen? Mijn herder en mijn waterom. Mijn herder en mijn waterom. Waar kan ik nou nog vertrouwen? Maar waar sluit ik je nog verbonden? Wat betekent mijn herder en mijn waterhoen? Maar ik wist wel dat ik thuis kom. In mijn herder raakt bescherming voor. Waar kan ik nou nog vertrouwen? Mijn herder en mijn waterhoen. Waar ben je fjouwer? Waar kan ik nou nog vertrouwen? Ik wist wel dat ik thuis kom. In mijn herder raakt bescherming van. Halleluja. Waar kan ik nou nog vertrouwen? Mijn herder en mijn waterhoen. Mijn herder en mijn waterhoen. Gospel, Dixie, Gospie, Punt, Dixover. Omroep Friesland. De Frieske Top 100. Omroep Friesland. De nacht is voorbij, de zinnen is vrij om heen te gaan. Als wordt de tijd, de maan is te nij om stil te staan. Het leven weer wrang, het wachten te lang, maar het neemt een keer. Wees maar niet bang, nee, weer bang, het hoeft niet meer. Zo geen dag beginnen dat ik niet bij die ben. Geen hoeveel ik vaarhuis rennen zonder zin. Ja, met die hand, ja, met die hand, als du het doos bij mij. Hier is mijn hand. Hier is mijn hart, kan mij bestaan und die. Lang wie het kort. En zuster, als komt de dag, vindt de lucht, zien wij. In een nieuwe dag. Net uit de rier, het paard dat ik hier, het vier zonder rij. Het dier dit er weer,
het dat ik hier het weer voor zijn. Kan mij onder jong, maar zelfs in de voel begin op een ei. Want de liefde had roen, van mensen boem, maar vogelvrij. De zulke in die beginnen. Oh, dat ik niet bij die ben. Genoeg ik vaar is rennen, zonder zin. Ja, met die hand, ja, met die het, als zo het als bij mij. Hier is mijn hand, hier is mijn het, ik jou mee besteen ontdij. Lang wie het komt, en zuster, als komt het daar, vindt de lucht, zien wij. Ja, met die hand, ja, met die het, als zo het als bij mij. Hier is mijn hand, hier is mijn het, ik ga me besteen ontdij. Lang wie het komt, en zuster, als komt het daar, in de lucht zien wij. In de naaie tijd. En wat wie het mooi. De Passion hier in Ljouwert, maar in de Haatrol. Maria als Elske de Wal en een naaie Duis is waarom te vinden in de Frieske Top 100 op plakje nummer 22. Omroep Friesland. De Frieske Top 100. Verslagjouwer Ontolle Woeren is Andries Bakker en hij is eerder in de provincie. Andries, goeioen. Ja, goejoen. Waar bist al bedarren? Ik steen, ja, je ziet krijgt al wat ambulances daar. Ik ben bij Kielstra taxivervier en ambulancevervier. Want die krijgt natuurlijk deze nacht hartstikke druk. We staan al voor het gebouw. Ik zal eens even zien of we misschien al even bij de meldkamer zien kennen. Want de bellerij begint nu al. Er zijn extra taxichauffeurs in hier. En die moet haast direct beginnen. Herman, uw cameraman, die kan mooi schrijven. Mooi. Nou, zullen we eens even zien, Diana, of in het binnenste der binnensten je komen kennen. Ja, zo, hier is de meldkamer. Je bent al 12 vrouwen. Die nog stiekem even een stapje minder. Directeur Rudy Verwoerd is er ik al. Ja, zullen we het al op bellen. Want heb ik jet van Rudy Verwoerd, hij krijgt al meer dan 600 ritten op zijn nacht binnen de wol op Oortisnacht. Nou, hoe dat al gekrijgt zit, dat jaren we direct in deze meldkamer van Kielstra taxivervier. Nou, ik ben heel benieuwd. Andries Bakker, we houden contact met hem vanzelfs. Ja, beter maar de taxi dan maar een borreltje op weg zelf achter het stuur kroepen, hè? Zij is het ik wel weer. Nou, hoe dat dan giet is een taxicentrale, dat is dadelijk. Dit is plakje nummer 21. Die is van Griet Wiersma en het Fries Kinder. Wij zongen over een hele soort, dat Friesland groot om is. Als dat een kind zijn zielersboot, maar dat is één ding dat ik mis. Als Joost zo terug uit Friesland ging, mij hoor als zang vertiet. Dan zullen jou hem roen om steen, us hinder gruts café. Fries kinder, sa groot en zwart, het is een werk om denken maat. De voeten heen, de holle vier, trot los en vrij en blij. Jor ik dij, mijn ruiter geen, als voor de kade steen. Fries kinder, mijn groot verstaan, de trots van Frieske land. En hier zijn die, dan kom in het vek, een heel soort bij elkaar. Elk die hij komt, is hij te gek, zet het beste voetje voor. Dressuur is vlaar, de chaise ja ach, dan wist hij alles goed. Ik rijd pikkenvel, als ik dat sjok, dat mooie Frieske bloed. Fries kinder,
zo groot en zwart. Het is waar ik aan denken maat. De voeten heeg, de holle vier. Tot los zo vrij en blij. Zal ik daar mijn ruiter gaan. Als voor de karren steen. Fries kinder, mijn groot verstaan. De trots van Friskeland. Ik zoek daarin, uit Friskeland, en vallen mij haar mem. De erkens verroer en mij verstaan, het ze de boerensysteem. Op keuringsdagen gaat het goed, de merrie is een model. De volle haat, het hek in bloed, het is zo'n prachtig stel. Fries kinder, zo groot en zwart. Het is waar ik aan denken maat. De voeten heeg, de holle vier. Tot los zo vrij en blij. Zo ik daar mijn ruiter gaan. Als voor de karren steen. Fries kinder, mijn groot verstaan. De trots van Friskeland. Fries kinder, mijn groot verstaan, de trots van Friskeland. Op waai naar de nummer 1. Omroep Friesland. De Frieske Top 100. Doos is de zinne fine, deze donkerblauwe jong, voor eeuwig ziller schine, du hast in vrede voen, du stwar ergens dine ruten, du spiegelst die zelfs waarom, ik ken de kleden sluiten, dat haast hier is al nam. Eens wok van alles witte, wilst je nou nog best, maar wij mat het samen litten, omdat eens niet meer sissen kist. We praten het oer juster en we spreken het van moon. We zwaaien in het juster en ik pak die bij die hoon. Op een dag drink je geen grals meer, loop je nooit meer door je stad. Op een dag komt er geen dag meer, ook al ben je het nog niet zat. Vergeef me dat ik zo doorzeur, maar hij de sleutels bij de hand van die hele grote voordeur van dat vreemd beloofde land. Dan lag je tranen in je ogen en we nemen er nog een. Van die sleutels is gelogen, een open deur voor iedereen. Op een dag drink je geen grals meer, loop je nooit meer door je stad. Op een dag komt er geen dag meer, ook al ben je het nog niet zat. Maar pa, wat zal ik zeggen, als jij je ogen sluit voor goed? Als we jou je graf inleggen, iets van vinkers, is dat goed? Of Wilmink, als het maar Twents is, dat lijkt me ook wel wat. In de kerk alsof het mis is, voor je het weet dan hij het had.
Op een dag drink je geen grals meer, loop je nooit meer door je stad. Op een dag komt er geen dag meer, ook al ben je het nog niet zat. Doos is de zinnefine, deze donkerblauwe joen, waar eeuwig ziller schine, do hast in vrede voen. Gerrit Breedler en Op een dag. Waarom te vinden in de Frieske Top 100 op plakje nummer 20. Twee pakjes leger als vrienden. Je doet die nog op nummer 18. Omroep Friesland. De Frieske Top 100. Ja, en op een dag drink je geen grols meer. Nee, dan drink je misschien wel wat sterkers. Helemaal op zo'n audition. En dan moet je vanzelfs net meer zelfs achter het stuur stappen. Want dat is heel gevaarlijk. En dat mag je beslist net. En dus bel je een taxi. Andries Bakker, dat is toch een heel soort meisje hè, op audition. Absoluut. En dat is ook heel goed dat ze dat doen. Ik ben op dit stuit in Drachten bij Kielstra. Taxivervier en ambulancevervier. Jonkem is dit Rudy Verwoerd. Ja, een drukke dag is het. Oordaai ik al, hè? Ja, klopt. We hebben gelukkig vandaag een hele mooie drukke dag gehad. En het is nog steeds redelijk druk. En vannacht gaat het natuurlijk helemaal nog een keer gebeuren. Maar ik mag eerlijk wezen, wij zijn heel gelukkig hoe het vandaag verlopen is. Ja, want je was op je bureau. Daar zie je al de stapellisten van mensen en ritten vooral die de taxichauffeurs hadden, hè? Nou, lid van Forten dadelijk direct eens even rennen naar de meldkamer verwoord. Want daar gebeurt het, joh, hè? Klopt, helemaal. Want de meldkamer zit jonken, de directiekamer. Dus dan kan Rudy Verwoerd het al goed in de gaten horen. Goeie beveiliging, zeg ik. Zo, hier hebben we de vrouw al hier achter de telefoon. Ja, als je hier even komt wel verwoord, wat gebeurt je nou krijgt? Hier komen de ritten binnen? Ja, als je zo bekijkt, deze jonge dame, die neemt de telefoon aan. Die boekt ze allemaal in. Deze jonge dame, die boekt tegenwoordig nu ook even in, omdat het heel druk is. En die gaat ervoor zorgen dat de ritten weer verdeeld worden naar de auto's toe, via datacommunicatie. En dat kunt u ook weer op het scherm hier zien. Ja, daar zullen we direct even op zien. Hoeveel taxichauffeurs zijn vannacht rijden? Wij gaan vannacht met 20 auto's rijden, dus 20 chauffeurs. En hoeveel ritten doggen die dan bij benadering? Nou, ik ga ervan uit dat wij ongeveer tussen de 600 en 700 ritten doen. En dat wij morgen vroeg rond een uur of 9, half 10 helemaal klaar zijn. Maar morgen vroeg om 7 uur komt de nieuwe ploeg er ook weer bij. Dat zijn ook weer 7 auto's erbij. Dus morgen rond een uur of 10, dan hoop ik dat iedereen weer veilig thuis is. Ja, ongelooflijk. Wat een operatie is dat ik voor hem als Kielstra. Ja. Maar het is altijd bij ons een uitdaging. En wij houden van een uitdaging. En ik weet gewoon, met elkaar, de jongens hebben er allemaal zin in aan om vanavond weer een mooie avond ervan te maken. Het is in de regio Drachten, hè? Vooral de kaden, denk ik. Drachten met een heel soort komt. Wat meestal nou zeggen van ik ga op stap en ik bestel om jou weer in die taxi. Wat zeg je hem dan? Dan zeggen we ten eerste, beginnen we altijd mee gelukkig nieuwjaar. En daar gaan we beginnen met één te zeggen, nou we zijn ongeveer zo laat bij u. En wij proberen in een straal van 15 kilometer rondom Drachten naar Drachten toe te rijden. Ja, kun je meestal reserveren of doe je dat pas na 12? Wij doen dat na 12 uur. En waarom doen we dat? Het beste is gewoon, wanneer de mensen bellen, dan kunnen we ook meteen zeggen, zo laat zijn we bij u. Dat binnen taxivervier, hè? Dat gaat dan wel terug. Je hebt toch natuurlijk ook maar ambulances nog zaken. Ben daar ook speciale zaken verregeld of doe je met de zore dagen? Dit doen we net zoals andere dagen. De ambulance is altijd goed geregeld, dus dat hoeft niet anders. Want er kan altijd wat gebeuren. Ja, je bent ook 24 uur paraat, dus dit is ook een normale dag. Alleen, het kan natuurlijk wat drukker zijn, maar dat weet je nooit van tevoren. Ze hebben nog even zien bij zo'n centralisten daarachter wat voor scherm er al binnen. En Johien kijkt over een scherm dat je hem exact zien kennen met de taxis binnen. Hè? Ja. Dat is het scherm daarachter. Ja, de auto's, dat ziet u hierachter, kunnen wij precies zien waar onze auto's allemaal zijn. Dan kan de planner, deze dame die hier nu zit, die kan de volgende rit kijken welke auto is het dichtstbijzijnde in de buurt. En die stuurt dan die taxi daar naartoe. Ja. Is het dat taxichauffeurs, vooral ik te krijgen met mooie mensen die te volle dronken hebben, misschien wat vervelend worden? Is er agressie op zo'n nacht?
normaal gesproken hebben wij nooit agressie. Ja, de chauffeurs zijn goed en de mensen zijn ook goed. En tuurlijk gebeurt er wel eens wat. Maar die paar mensen, die mogen echt niet de boel verzieken bij ons. Maar hoe doe je hem dat dan? Stel dat er een taxichauffeur heeft een vervelende lading mensen in de auto. Wat doe je hem dan? Dan hebben wij een calamiteitenprocedure. Alleen die ga ik natuurlijk niet voor de televisie vertellen. Maar wij hebben een calamiteitenprocedure. En dan wordt er heel snel gehandeld door ons. Siemke, de centraliste, die kijkt voort, want de vrouwen die binnen wat scruten Diana om ik voor de televisie te komen. Maar Rudy Verwoerd kan het alweer prima verwoorden. Ik wens je hem alweer een hele goede nacht. Dankjewel. En en jullie ook. En top, we gaan er met elkaar voor en tot volgend jaar. Volle lokacijnes is er wel in Friesland. Ik vind hem hier alweer. Dankjewel. Andries. Ons af hier dus Kielstra, Diana en we gaan weer voort naar een orenput en dat is in Bakkerveen. Oké, nou heel benijd wat Andries deed wansil. Nou, was dat witte, dan was gewoon lekker de radio aanhoren. Die Frieske Top 100. We binnen er rond middernacht en we tellen maar die al het oude hier uit en het nije hier in. De list, de Frieske Top 100. Een nije binnenkomer, een hele hege, op plakje nummer 9. Iris Kroes. So colorful, come let us show how we could build this utopia. Heal the world with pride and faith. Shine our capital's light for all of us. This feels so right. And we know we're in league when we're holding on to each other. Harmony, you and me, living in a world surrounded by water. In a world surrounded by water. When there's love to share. Else day nemen wij het mij. Oh, us laat us binnen de ierde oer. Laat us nou maar niet skip vieren. Else net bij een mooie toekomst voor die en mij. Living in a world surrounded by water. In a world surrounded by water. Op de zafel liefde love to share. Together we will rise above the sea. Kom nou maar mij. As long as we will stand for unity. Jou ik terug en neem het mij. My home, all again. Binnen wij surrounded by water. In his home, in his head, surrounded by water. And we know come and let us see. Sharing endlessly. Live this dream with me. Holding on the end. Binnen wij surrounded by water. In his lawn, in his head. Surrounded by water. Till the sea, and we'll be free. The water will carry me.
nog niet eens heel lang lien uitbracht dit nummer van Iris Kroes. Surrounded by Water. Maar komt nij binnen in die Frieske Top 100 op plakje nummer Jontje. En ze zong dat vanzelfs. Een mooi braasband de bazuin Oentjerk. Ja, prachtig om te jaren. Het streamt nog binnen met alle appjes. En ook is ik nog heel het berichtje sturen op 06. Nee, of via de app van de Omroep zelfs. De WhatsApp die luidt eruit. Dus daar moet je geen berichtjes via sturen. Gewoon de Omroep app. Of een mailtje naar top100@omroepfriesland.nl. Minne Bauma die zou een bjuste Balek 2018 tawenske van de familie Bauma uit Wommels en omkrieten. En Minne, bij daar ik in de klasse zitten, volgens mij. Wat leuk. Jim, ik het allerbeste verzels. Elke, ik ben grutsk op mijn collega's van het Van Harenshuis in Sint-Anne. Je bent toppers, maar een hert van goud. Mijn hartje erachter. Iedereen een gelukkig, gezond en liefdevol 2008. De groetjes van Egbert, Jeffrey en Annette. Dat stuurt Annette. Tineke Jansma, gezellig bij mijn broer Jacob en hond Otje. Uitzitten tot nieuwjaar. Samen met tante Lien, Mem, Jeltje, broer Jacob, broer Jens, Simon en Tineke. In een lemmer. Iedereen alvast een gelukkig nieuwjaar. Nou zat de Jernheem daar een heel gezellig clubje bij en waar. Leven ben van uw fijn uiteinde. En in 2018 nog een liedse skot erbij. Oh, wat leuk. Mooi, nice. Thea die stuurt dat. Martijn Oudenalde, veel plezier met de laatste uurtjes, Diana. Nou, tegen dank. Dat zilverslagje. Zeer nieuwsgierig wie er in de top 10 staan. Ja, die hoor ik nog lekker even geheim. Dat weet ik hier op mijn listje. Maar dat vertel ik lekker nog net. Groetnis vanuit het jonge Skans. Ach, Martien, ja, door luistert in het ziekenhuis. Een heel soort sterkte en betterskip zelfs. En dat 2018 maar wat beter voor die wezen mooi. En Klaas die stiert mooi een grutte visk op een foto. Een goed visjaar toegewenst. Anne-Reenske Spoelstra, tante Halietse Knientje Sam, dikke tuut, tante Anne Reenske. Nou, tierentank voor al je appjes. Was er nog in sturen, broek dan even de app van de Omroep of stuur een mailtje naar top100@omroepfriesland.nl. De laatste plaats van dit horen in de Frieske Top 100 is voor Elske de Wal. We vinden haar waarom op plakje... Toen ze mij die mooiste, liefste, fjordigste chipte in. Plakje 18. Doen ze mij de angst voorbij en breng mij veilig binnen. Vlimmer mij de loft in als een vogel mij zien buurt. Doen ze mij de liefde uit. Doen ze mij de liefde. Als elke niet naar huis te gaan, dus doen ze nog oren trouw. Lid mij zien wat neven ons nog van die denken mocht. Look mij hoe de grijzen van die allerlaatste tijd. Doen ze mij de liefde uit. Doen ze mij de liefde uit. Doen ze ont wij trouwen, doen ze ont een nieuw begin. Doen ze mij maar zwagen, doen ze ont ik niet meer ken. De liefde oer of onder trog wij nimmer in besluit. Doen ze mij de liefde, doen ze mij de liefde, doen ze mij de liefde, doen ze mij, doen ze mij.
in. Doen ze mij de angst voorbij en breng mij veilig binnen. Pak mij die blinde hand en trouw mij vader uit. Doen ze mij de liefde uit. Doen ze mij de liefde uit. Op waai naar de nummer 1. Omroep Friesland. De Frieske Top 100. Morgenmiddag bij Omroep Friesland op de radio. Een vliegende start. Een frisse doek in het naaier. Maar die beste weesken en die favoriete plaat. Voor die familie, borrelje of fun. Morgenmiddag van 1 uur aan. Jacob Stelwagen en Arie Rovermaat. Een vliegende start. Waar had het grootste 54-plus wenningaanbod in jouw omjouwing? Is altijd dichtbij en komt de bewensingsconsulent gewoon bij jou thuis om al jouw vragen te beantwoorden. Woonzorg Nederland. Krijgt. Loffelijk wij in Friesland. Voor bedrijfscommunicatie, datanetwerken, wifi en camerasystemen stenen wij van Faber Telecom en Data en in het naaien bij graag van jou kleer. Een noffelijk en zo'n 2018 te wensen. Mooi Woonzorg Nederland, noffelijk en zelfstandig wenje. Zoek voor meer informatie op woonzorg.nl. Scootmobiel Friesland wenst het jou een zoon en mobiel 2018. In onze showroom in Sydney vinden jou een rom assortiment van luxe en comfortabele scootmobiel. Wierda en Partners Vermogensbeheer in Assen bedankt al haar klanten voor het vertrouwen het afgelopen jaar. En wenst iedereen een gezond en gelukkig 2018. Maak nu met Gigaset elke week kans op €500 shoptegoed bij de HEMA. Kijk op gigasetpromo.com. Bepaalt mijn blaas mijn outfit? Dankzij Tena? Echt niet. De nieuwe Tena Lady Discreet. Nu met Microprotect technologie. Bijzonder zeker en discreet. Je kunt dragen wat je zelf wil. Tena. Blijf jezelf. Gigaset is onder andere verkrijgbaar bij bol.com. Nieuw Go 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 deals bij T-Mobile. Iedere week superscherpe aanbiedingen op het snelste mobiele netwerk van Nederland. Deze week de Samsung Galaxy S8 met 5 gig en unlimited bellen in Nederland en de hele EU voor maar €43 per maand. Waar wacht je nog op? Go Go Go! Caress Box Springs. Het mooiste sieraad voor je slaapkamer is heerlijk slapen. Je geeft jezelf al een Caress Box Spring cadeau vanaf €995. De Go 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 deals bij T-Mobile duren nog maar 1 dag. Nu model Wendy's Choice van Caress. Elektrisch verstelbaar voor €1995. Goeie voornemens voor het nieuwe jaar? Verhoring van bank misschien? Stap over naar Regiobank in 2018. Open je een rekening bij een regiobank bij jou in de buurt. Ameloon, jouw beste voornemen voor 2018. Vakantiepark Klein Vaarwater wees het al haar gasten een schitterend, inspirerend en dwarsem najaar. Binnen jou de Wally Koek en Ekkelset. Dan niet naar hier, maar wel lekker onder de Molkwaarder koeken. Alle meewerkers van Molkwaarder Koeken willen jou een prachtig, gelukkig, maar vooral zoen naar hier te wensen. Molkwaarder Koeken, elke dag een feest. Woonzorg Nederland wees het haar hierders in 2018 een soort wenplezier. Mijn Woonzorg Nederland, noffelijk wij in Friesland. Drukkerij van der Eems. Belutsen, Viewer, nieuwsgierig en Drive. En in 2018 stier wij graag weer van jouw kleer. Op deze record warme Oudisdag koe ik zo even moeten staan in de wintertrui.
Krekt even in de leiden en krekt even in de Rijnwetter hier in Haast. Maar ik kom wel met een waskoging voor de afstekking van vuurwerk. Joen en vannacht een hudde wien. Maar joen en vannacht ik winstitten. In krijgt 6, in krijgt zo'n meer de provincie, in krijgt 8 in de kustgebieden. En er komen nog pittige buien. Ik zet het op mijn rietje. Joen, misschien eerst nog wel even een wat langere droogwaarperiode. Maar het waait stevig. En dan terug naar vannacht. Ik roen de inwisseling, dan binnen de buien. Buien me kon ze op tongen, me kon ze op winstitten. Soms ik even flink wat ruim. En de temperaturen liggen vannacht om bij de 6 graden heen. Nou, de wind uit het zuidwesten waait krachtig of hut in het kustenwaardgebied. Krijgt 6, misschien wel de krijgt zo'n. En meer de provincie is het een beetje rustiger. Maar die waskoging voor winstitten die bloedt. Dan morgen, hij is daar. Het zucht er al je bed uit. De zinnen komt weer eens even waarom. Een paar buien, een paar pittige buien. De temperaturen zijn om de beide 8 graden heen. En de wind die komt uit het zuiden waai, zuid-zuidwest. En die is matig, want vrij krachtig. Ja mensen, dan zetten we op naar het fruitjocht. Tiesje, een droege dag zet nog steeds. Dat kan alweer maar correct. Maar in de jontijd in de nacht komt dan het Rijnwetter. Dan hebben we daar 8 graden. Waasje, betekent buien 8 graden. Tonsje, betekent buien 8 graden. En het waait betekent weer hut. Dus buurt het waar roeg en wierd. Nog eens een keer een waskoging voor de afstekking van vuurwerk. Hou rekening met windstitten en met pittige buien. En we moeten morgen maar weer even in het naïerzwaar zien. Ik leef Joert en dat eigenlijk steeds meer. Joert is mooi. Ja, dat komt steeds meer in beeld. Aan het einde van de meditatie kom je met de handen op deze wijze voor de jast en boebel voor de oer. Als het zaast is, ja. nou veel ze me niet in. Ja, ja. En dat er ook bij de voet en neiging op. Ik wil. Het is niet te jong. Ja? Ja. Als je een camera in huis weet dat je nooit komen. En het tocht en het is rammelig, kun je beter de camera uitbreken. Maar dat betekent dus nog net accepteren dus hoe hij, wat vooral hij in je leven hier. Nee. En dat is daarom dit forceren moest. Ja. En dan wil ik scroller. Ja? Ja, nou ja, dan zei ze wat best worden. Ja. Nou, ik wil dan scroller worden. Van wat? Boeken. Fictie denk ik, nee. Hoi, Friesland! Het wie werd een prachtig hier. Maar zo uit en terug een bui. En God. Maar vooral warm. Een heel bewegelijk hier. Wij wensen je daar. Programma van alle medewerkers van Omroep Friesland. Moffelijke feestdagen. Noem maar Santje. Altijd simmeren, dan haak ik nooit geen rest. Staat het zeil van het scootje heen gewapperd in de mest. Droog het ziel, krijg ik een goed gevoel. De bemanning is niet op scherp en we houden maar in doel. Maar een boot, daar ben we al hierin. Want als je verzaakt, dan krijgen we niks meer. De skipper is de master van het schip. Maar zonder de bemanning wordt het helemaal niet. Scootje, zielen, Else dag en nacht. Wanneer je op het schip ben je ons dan weer vrij. Scootje, zielen, machines geen afruim. Echte Friesen worden niet verslaan. Loek het zeil met Bob de mest. Dat is uw bekend. Het scootje slag haast om, Progus maakt de sleur. En uit de wedstrijd is het toer al feest.
schip en jongens, dan ben we vrij. Is goed, Cecile. Maar Sinneski nog rein. Echte Friesen worden weer verslaan. Scootje, Cecile is wie nog. Scootje, Cecile, elke dag opnieuw. Hoe dan je op het schip mee, jongens, dan ben we vrij. Scootje, Cecile, maar Sinneski nog rein. Echte Friesen worden weer verslaan. Scootje, Cecile is wie nog. Nee, binnen in de Frieske Top 100 is de plaats voor de Bounty Hunters en Johannes Riepma. Omroep Friesland, de Frieske Top 100. Ja, een dikke hit wie het ik bij het Scootjesielen verzels. En een mooi plakje hebben ze dan te pakken, je, van niks op noemer Santje. Maar het is net de heegste naar je binnenkommer, want we krijgen er nog treien in de platen die we nog te draaien hebben. En de appjes die rinnen ik maar terug. Tiegetank ervoor. Hey toppers van de omroep. Ik wens jullie allemaal een mooi 2018 voor zowel werk als privé. Blijf doen wat jullie doen, want dat doen jullie goed. Trots op jullie. En dat stuurt Dieke. Nou Dieke, wij binnen Grutske op Dij. Een dikke tuut van u allen hier. Foto's en berichten, dan kun je nog heel iets sturen via de Omroep-app. Wil je mijn bericht mailen, dan kan dat ik. Doe dan even top100@omroepfriesland.nl. Lieve mem, je hebt een zwaar jaar achter de rug. 2018 wordt jouw jaar. Alvast een gelukkig nieuwjaar. Kusjes van je oudste dochter. En vele hartelijke groetjes uit Biersvelden, Zwitserland. En een gezond 2018. Top, Jim ik daar. Jolte Vries in januari, het mooiste najaarsconcert van Friesland. Troch fanfare OKK in de Grutte Tjerken van Kimswerd. Het start om 11:05 en de entree is vergees. Net stinnen maar hinnen. Nou, bij dit zelfs mooi neer te dwanhest. Dan zoest er nog in kennen. Marian Riepkema, een foto met een heerpakje. Een mooi heerwaar in 2008 Weenske uit de polder Rotterdamse Hoek. Dus die harkers van Omroep Friesland die zitten oeral. Ja, na je binnenkomers nog treien te gaan. Je rit er alweer in van Bouders Trauma. Ravens. Omroep Friesland, de Frieske Top 100. Nummer 16. Het was in en in zwart. Wondere jukken lieden troloften. Joren loften om een grote beer. Met jaats jochen heeg. Twaar avonds bevlinnen in loften. Bij de jefte om de goede taal te spreken. De heimnis van de vrouw. Dus er is zijn met als eren. Om zo de komende dagen te vliegen. Trouw je wat ons, trouw je gewoon. Leven zien van het bloeiend leed. Het lot verdespen, door de treien warmen. En nu in zij brengen der knijs. Met gaat joh mee, twaar avonds bevleren in loften. De heimnis van de brood, dus er is zijn met als eren, om samen komende dagen uit te verleren.
lezen en ontdenken. Kom dat weer bij mij weerom. Met kaartje omheen, waar abends bevreden in loften. Zijn bij de jefter om de taal te spreken. De heimnis van de raad, dus er is zijn met als heren. Om zare komende dag weer uit te vliegen. Die foto of bericht ik bij de Frieske Top 100 op radio, televisie, internet. Zorg je dat de app van Omroep Friesland op die telefoon hast. Hij is vergees voor Android of iPhone. Start de app Klik op appke en stuur die foto of bericht en voor als het wist, bist op radio. en tv. Nummer 15. Het wie jouwere 80, de lente wie prachtig, het Sintje, het kinder strak. Ik zoek een blokje om, net te let waarom, op fietske mijn gemak. Maar bij eerste maar, rek ik in de war, de vrammers die op wij. Ik zei het paar ding, juster, het werd ook juster, en ze zei, goed doen dan maar. Jarmen, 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 voor doodsen. En ze zei, kom nou maar mij, jarmen, voor doodsen. Ze aan de wiep van het fietsenboek een mandje kom dan maar en mij rest mij. Ik had de hiepels keren, misschien wel meer. De dij, die is nog lang net bij. Ze pakte niet toen mee, dan kom je juist de nee. Die straat zie je dicht, lekker uit. Die je toen niet jouw 80, bloeide er wat prachtig. In eerste maar, de felle strijd. Jarmen, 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 voor dozen. En ze zei, kom nou maar mij. Jarmen, voor dozen. De jonge dochter staan, de prachtige klein, op tv en in het krant. Zoek een foto van die baan en denk ik hoe het kan. Misschien is het wel Duitsers land. Jarmen, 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 jarmen van Duitsen. En ze zei, kom nou maar mij. Jarmen, jarmen van Duitsen. Jarmen, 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 jarmen. Strawelte en de mem van Doutsen, die vinden we waarom op plakje 15. Omroep Friesland, de Frieske Top 100. Ja, nog wat doet Doutsen hebben? Ze wie in Friesland, hè? Arune Christvakantie. Maar haar zus, maar haar man, maar de band. Al die gezellig in de omkrieten van Jester. Maar prachtig mooie filmpjes ik op haar Instagram en Facebook te vinden. Ja, ze weet Friesland gelukkig nog wat te vinden. Ja, prachtig. Voor alle familieleden en bekenden een heel gezond en gelukkig 2018 vanuit Lemmer van Jan en Henny Zwaagstra en Gerben en Jolanda Geerling. De beste wensen voor het nieuwe jaar voor familie, vrienden en een ieder die zit te luisteren naar Omroep Friesland. De groeten van Afke en Anke en Jurre. Ik strompel je, Maidij, oer de drompel van 2018, maar ik liet die net vallen. Ah, wat een mooie uitspraak. Anneke Ettema, Tiege Tank. En Aukie die zei het, leven familie de Vries, een zoen en lokkig 2018 maaien waar. Dan krijg ik een hele lieve foto van 2 famkes. 2018 wordt leuk, liefs Minke en Jilin. En een foto van gezellige Ites. Ja, Ite dat mat vanzelfs ik op audition. Van de dinnerclub Alvin Dokkum. En die wens ik het Elsenien een heel zoen 2018 ta. Nou, wij hem net minder vanzelfs. Voor alle vrienden, familie en bekenden lokkig nij hier. Dat stuurt Siebrich maar een foto van haar vriend, denk ik. En een heel lief popke erbij.
En Esther de Melker, die zei ik een lokkig 2018 tawenske van Stal Seltsum te Jelsum. Minne, Esther en de band. Die gedank ik voor al deze appjes. Het is 20 minuten hoe het zien op deze audition. Het wordt heel iets spannender in die Frieske top 100. Want ja, die top 10 hè. Wie staan er al hierin? Nou ja, één ding is zeker. Deze plaat net. Maar hij is alweer een paar plakjes klom. In vergelijk met Vlinier. Stierplak Njontje. Nou op Viertje. Dus ben ik heel populair in België, maar dit noemen. Dit is Twarres. Waar bist al? Dat ik daar zeg, lang verliefd. En mijn dochter toch zie wat ik de wereld is. Dat ik daar zeg, lang verliefd. En mijn dochter toch zie wat ik de wereld is. Ik zocht daar, ik heb daar, ik viel daar, elke keer op naar. Ik zocht daar, ik heb daar, ik viel daar, elke keer op naar. Het is al lang lief. Je bent ik, ver bestoon. Het is te lang lief. Ik zocht daar, ik heb daar, ik viel daar. Twarres en Waar Bisto. Ja, ik praatte Kwartli mee in en die zei van in België is dit nummer echt heel populair. Als ze vernemen dat ik uit Friesland kom, dan beginnen ze voort over dit nummer Waar Bisto van Twarres. Nou, dat is toch een mooi visitekaartje, sis maar, voor uw provincie. Omroep Friesland. De Frieske top 100. Andries Bakker die is onderwijs in de provincie. Hij weer niet krek nog bij de taxicentrale in Drachten. Maar hij is met de eigen auto. Nou, een feest nevens mij in Bakkerveen. Tenminste, ik jij het al flink stampen op de achtergrond, Andries. Ja, door juist het geluid van die feesttenten hier in Bakkerveen bij de sportvelden trouwens, stiert die feesttenten hier wel. Het mag nog een beetje op gang komen hier, want het echte feest begint natuurlijk pas in Tolven. Maar het de organisatie al verteld, er ben wel een goede 400 kaarten al voor, dus het wordt hier wel druk. En juster stier ik al de sale vol, want toen waren er 2 jongens uit het dorp, die hebben hier een stand-up comedian. Dus
dat gebeurt ook in Bakkerveen. We zullen eens even binnen. Ik zeg, kijk even de burgemeester Ellen van Selm van Opstelon in de politieauto hier nog even komen om inspectie te houden. Misschien treffen we haar daar nog even. Maar laten we eens even zien hoe het hier in een feesttent er op dit moment uitziet. En nu nog haast lege feesttenten. Maar dat moet dus aasten gebeurd wees. Nou, Diana, dit is het dus. Aasten direct. Misschien nog een even tijd helemaal heel kwaad even daarheen te rennen. Ja, het zit er nog net zo'n feestelijk even de burgemeester vregen. Ja. Nee, dat moet maar gebeuren. Mevrouw de burgemeester. Nou, joh, er toch binnen. Jong, inspecteer alvast even, dan ben je haast die ik aan het douchen om tol worden. Ja, nou om 12 uur ben ik even ergens anders. Maar ik kom even kijken, ze hebben het hier zo leuk voorbereid. Het wordt vast een hartstikke leuk feest. Ja, het is nog rustig, maar het is een fantastisch initiatief in Zandwarp als Bakkerveen. Ja, het is echt een geweldig initiatief. En ik stimuleer dat ook enorm. Ik ben enorm blij dat ze dat hier organiseren met elkaar. En er zijn meer dorpen overigens in Opsteland. We komen net uit Wispel, er was ook een leuk feest voorbereid. Nou, en hier, je ziet het, prachtige tent, mooi initiatief. Ja. En dan zie je natuurlijk altijd Alfred, waar viert Ellen van Selm, de burgemeester, dan altijd nee? Heel kwaad. Thuis. Ja, thuis. Thuis. Ja, thuis. Bij mijn man en mijn kinderen. Dan wens ik jou een heel goede hier wisselt daar. En een volle lokkers zijn in 2018. Ja, dus nou nog een haast lege tent hier, Diana. Maar dat kan haast een oorswezen. Ja, dat hoop ik wel voor de organisatie daar. Want er was een soort van beetje sneuwezen. Dat die tenten zal leeg bloot. Maar dat zal daar vast een heel mooi feestje worden. Ja. En die burgemeester die mag wel een beetje opzitten. Nou, ze hebben nog oorloren om tussen te komen. En dan nog een beetje het oud hier uit te zitten. Mijn man en Ben. Maar het is heel verselslag, denk ik. Wij gingen gewoon onthouden worden via de Marie prachtige list. De Frieske Top 100. En dan vinden we op plakje tretjen 5 plakjes zakken. Een pad van dij. Dus de brage slenen zien het laatste pad. Met stadig droog het libben rent. Als de dij van Joet, de moor net hellend, best onderwijs en werd bekend. Als 4 gezichten wazig worden, als dichterbij het goed meer viert, als droog de tijd best hier op aarde, als die leefde rust verdeeld. Een deel van mij, zo maar die sterren, een pad van die hou ik vast. Van alles wat we hier together, het houden van het mooiste west. Door een snap meer, droom mijn dagen. Een kroep af te, dat kan het meer. Nu doen ze het vaak om in mijn these. Al kon die tekst just van mijn kleed. Toen was toen eerst in die libben. Ze is toen het hield al keer. Els wat die leef hier kreeg een stikje. In al die meesken blust besteen. Maar die sterren, een pad van die hou ik vast. Van alles wat we hier together, het houden van het mooiste west. Een deel van mij zal mij die sterren, pad van die houd ik vast.
Van alles wat we hier together. Het houden van het mooiste West. Het houden van het mooiste West. De 100 grootste Frieske hits. Keersen Trogdij. Oosten tot daar. Omroep Friesland. De Frieske Top 100. Omroep Friesland. Ja, beste meisken, je weet wat hij doet. Hij maakt het elke week een machtig mooie vlog. Deze jongen houdt van visken, dat is wel interessant. Hij had een gouden plakje, daar onder wetterkant. Maar zijn nagel en zijn dobber is hij meestal die het zal innen. Hij is zo goed wat ballen, maar hij let net door hem rennen. Al die goeie zin en hij ziet het echt een wiefke. Het lijst een hele mooi en prachtig liefke. Hij rint op Scherjon klompen en zeker net op Nikes op Facebook. Dochter alles van de likes. Hij stiet vaart, alles hierben is zeker net bekrompen. Nino schaat, het is krutsnits op zijn Scherjon klompen. Ja, beste meisken, hij docht gewoon eens gek. Hij had wel niets aan willen, had on humor geen gebrek. Vindt alles eens wel schitterend, op zijn fiets giet hij op kooi. En is er voor te visken, had hij zijn hangel mooi. Snoeken vangt de rozen vaak, het giet zoals het giet. Maar snoep is wel hij vangen, dat is zijn favoriet. Hij werkt alle dagen op de melkveehouderij. Is altijd een vleurig en mag het nooit staan bij. Hij rint op Scherjon klompen en zeker net op Nikes op Facebook. Dochter alles van de likes. Hij stiet vaart, alles hierben is zeker net bekrompen. Nino schaat, het is krutsnits op zijn Scherjon klompen. Uit te snel on, dan bloot zijn schep met leeg. Het leven van een viske is soms wel wat dreig. Hij rint op Scherjon klompen en zeker net op Nikes op Facebook. Dochter alles, ja alles van de likes. Hij stiet vaak, alles hierben en is zeker net bekrompen. Hino schaat, de vis krutsnits. Hij rint op Scherjon klompen en zeker net op Nikes op Facebook. Dochter alles, ja alles van de likes. Hij stiet vaak, alles hierben en is zeker net bekrompen. Hino schaat, de vis krutsnits op zijn Scherjon klompen. Nou, dit is een schitterend versje van Joop Obama. Dat is een echt artiest. Ik ben dat net, ik ben een echte visker en ik ken gewoon betere visjes als hem. Nou, het beste en tot Noor Visslag. Op zijn Scherjon klompen. Prachtig. Nou, er zijn heel veel mensen in Friesland die dit een prachtig noemen vinden. De viskeruitsnits van Joop Obama. Want hij is nij binnenkwam in de Frieske Top 100. De eennooi heegste nije binnenkommer op plakje nummer 12. Ja, wat best nou zo al on het dwan op deze audition? Nog oorloeren te gaan in 2000. Wat dost nou dan alle je? Nou, daar ben ik wel een beetje benijd naar. Jeannette Reen uit Viewert, goeioen. Ja, goeiedag. Wat best nou aan het dwan? Nou ja, wij zitten hier in Viewert bij Her en Jansie. En wij krijgen lekker ons gourmetweg. Oh, heerlijk. En Her is die zus, die heeft weer een hele soort oliebollen op de tafel zetten. Dus we maken direct weer een oliebol. En er zit nou hier van de koffie. Is er nog plak van, man? Als krijg gourmetten hebt, dan heb je nog meer een oliebol, nog wel? Nee, natuurlijk is er net plak voor. Maar ja, dat zullen we morgen weer. Ik wil wel bedragen of zo. Ja, nou? Heerlijk. Maar hoeveel mensen zit je hem daar?
Wij zitten hier maar in 21, 23, maar ze zijn. Maar als je saus, nou, kies ik even wat leven, maatje? Oh, wacht even. Ja, ik zit even naar daar. Jongens, die maakt even het leven, maatje. Ja, gezelligheid. Nou, leuk. En bestiet dan de hele joen een beetje uit eten of doe je me nog horen dingen? Wat zou je Diana? Bestiet de hele joen uit eten of doe je me nog oren dingen? Doe je nog spultjes of sim dadelijk een vuurwerk aansteken? Wij gaan direct een olieboltje nemen, maar een bakje koffie. En die man is Kasten van de kerk hier in de jongen, dus die mag tonen worden waar die jonge touwen hangen. En steen je hem dan ontemoediging of hoe werkt het dat? Tuurlijk. Ah, dus je hem je dadelijk erdoor uit? Nee, het giet eruit. Ja, dus dat is even flauw. Ze is me gewoon voor de gek te houden. Nee, nou ja, goed. En toonvoeren champagne, hè? Een tolenvoeren? Champagne, ja, zei je het. Wij hebben het hier in de studio. Ja. Er zitten zelfs al mensen nou al onder champagne. Dat is een beetje betie. Maar wij wachten tot tolen voeren. En dan ontkurken wij hier de flessen, Nick. Jeannette, Tiegetank voor een appke. En een heel soort willen daar. In view het. Oké. Joe, hoi. De Frieske Top 100. Nummer 11. Zoek nog dat bankje, daar efter de kei. Hier gewoon, als die het erbij. Stie altijd ree bij mannen het heer. Het boetesbankje, het is er net meer. In het midden van de boedesvlier die het bankje vaak zo monarchie. Bij die ene efter stamboekskei, bij een oorgewone melkerij. Bij simmers die het vaak zal linnen, me moet dan meestal in de vinnen. Dus dit er in verval, want hij past net in zijn listboekstal. Zoek nog dat bankje, daar efter de kei. Heel gewoon, als die het erbij. Stie altijd ree bij mannen put in. Het boetesbankje, het is er net meer. Hier met heer van de wijn en in de golle. Op de bankje vagen met het zwit aan van de holle. Van boeren fijn en offelijk zit. We hebben dit iets aan makkelijk dan verjet. We moesten nimmer mooi zien bakje. Het wiek vaak dan wel zien plakje. Dus dit er in verval. Want hij past net in zijn listboekstal. Zoek nog dat bankje, daar efter de kei. Heel gewoon, als die het erbij. Die altijd ree bij mannen put in. Het boetesbankje, het is er net meer. Het boetesbankje, het is er net meer. De Wico's en het Boethuisbankje op plakje nummer 11 in de Frieske Top 100. Er komt Nijs binnen oer een oud ierstunt. Ja, die ben altijd hartstikke leuk voor zelfs. Wanneer doekt wat op? Nou, de vermiste letters van Lelystad Airport, die binnen van een joen opdoekt in Oude Bekeep. Die vereniging De Geitenfok uit die pleert, die het de grote letters in de nacht van 22 op 23 december als oud ierstunt mijnaam. En de letters binnen in totaal meer dan 20 meter lang. Nou, dat is wel weer een transport west. Vind ik altijd wel heel opmerkelijk dat net iemand dat dan sjoen het of zo. Dat gewoon kin. Nou ja, blijkbaar kin dat. De vereniging die dit als grap, maar ik om een statement te maken. Ze binnen benauwd dat de gemeente Eerstellingwerf in de toekomst oerlijst hassel van leegvleende vleentuigen terug de
uitbreiding van Lelystad Airport. En ze zullen in het hier contact opnemen met Lelystad Airport om de stunt op een nette wijze uit te handelen, zo zei de vereniging zelfs. En de Goitefok, het is de oudste autovereniging van Nederland en komt alle jaren met een ludieke actie. Omroep Friesland. De Frieske Top 100. En ze willen al die mysteries weer ontrafelen op Audioen en Nijsdag. En vaak om 12 uur dan rent zo'n heel dwarp uit om te zien hoe zo'n vereniging weer wat uit het land mooi om had. Nou, in Bakkeveen hebben ze dat net leuk, zo'n vereniging. Ze hadden wel een hele grote feesttent. Er is nog net zo volle volk nevens mij, maar Andries Bakker die er wel. Absoluut. En achter mij dat mooie rede locht. Gezellig en sfeervol is het sowieso. Maar nooit tolven, dat zal het hier pas echt druk worden, is de verwachting. Er zijn meer dan 400 kaarten verkocht. En de organisatie is in handen van 2 jongens van 24. En ik denk dat het wel aardig is om die man even vast te stellen. Hier staan ze namelijk bij een bakje koffie, wat olieballen, Nathan Toes en Patrick Noord. Om met Nathan te beginnen. 24 hier, een eigen evenementenbureau die dit organiseert. Die heeft goed voor elkaar. Ja, nou dat mag je wel zeggen, denk ik, ja. Hoe ben je op het idee gekomen om dit zo te doen? Nou ja, een paar jaar geleden, ongeveer 3 jaar, kwamen we in de kroeg hier in de plaatselijke kroeg in Bakkeveen. En we vonden de sfeer een beetje, dodend. Ontbruts wat in Bakkeveen, vond je? Er ontbrak iets en we dachten van, dit kunnen we beter. Ja. En dat hebben we dus ook zo opgepakt. Ja, je kon het beter zijn, Patrick, want je hebt al een evenementenbureau met je 12. Ja, dat klopt. En we zijn in 2010 zijn we daarmee begonnen. En dat loopt eigenlijk ook als een zonnetje en daar doen we leuke dingen mee. Ja. Maar dit is de tweede keer dat je het met organiseren. Klopt. Eerst dien je het maar de lokale kroeg, nou toch niet met de Linnig. Hoe ziet het programma er nu uit? Ja, we beginnen met een DJ. Rond 12:30 is dat. Daarna komt Lietse Hille langs en Jelle B komt langs. En ondertussen dat wordt opgevuld zeg maar, met de DJ. En in principe gaan wij ook nog een stukje van de avond volmaken. Zeg maar. Ja, want Nathan in de studio maatje hadden nog zwaar. Diana, de grote presentatrice. Het is hier nog zo leeg. Komen er wel mensen? Ja, er komen zeker wel mensen. Zit je met Orien? Nee, absoluut niet. Nee. Welke feestjes komen pas nooit tol? Ja, dan begint het feestje pas echt, ja. Want Juster en ik wat gaan hier, hè? Wat wilde Just hier te redden? Gisteren hadden we hier de oudejaarsconferentie van Jacobus en Frank. 2 jongens uit het dorp? 2 jongens uit het dorp, die hebben dat in elkaar gezet. En wij hebben het geproduceerd eigenlijk voor hun. En toen stond de tent vol, 300 man waren er binnen. En, dat was heel bijzonder. Ja, en was zeer geslaagd. En wat we in de onderwerpen, Patrick, wat lokale zaken? Ja, het is van lokaal naar algemeen, zeg maar. Dus het begon met Patricia Pai, daar een stukje over. En, Patricia Pai, wat weer er mooi? Ja, over het incident wat er met haar gebeurd is, zeg maar. En dat denk ik dat iedereen wil weten. Vertel het heel netjes. Ja, precies. En ook de plaatselijke dingen, zoals de plofkraak die we hebben gehad. En, en eigen grappen wat ze mee hebben gemaakt. Of vakantiedingetjes en allemaal dat soort dingen. Het is echt veel beter. Hey, die organisatie, hè? Dat doe je natuurlijk mooi om te aan, maar er zijn meer mensen met belusten. Je hebt de hele familie uitdrukt? Ja, de hele familie is erbij. Dus alle ouders en vriendinnen en de zusters zijn allemaal mee. Nou, we zullen eens even zien hoe die het hebben beleefd. Je hebt in elk geval een heel soort succes. Dankjewel. En vol lokken zijn is we dan. Ja, rennen we eens even naar de Hoyt en Memta. Je hebt hier ook nog wat werkleers, hè? Ja, nog wel ja. Maar dat duurt niet lang meer, dan gaan we helemaal los hier. De Zwan hebben weer aardig wat karken. Ja, zo is dat. Vind je het leuk? Ja, superleuk. En dat die jongens het organiseren, wat vind je daarvan? Geweldig, echt heel geweldig. Ja, zo trots. Want jij bent de mem van? Patrick. Ja. Ziet het er al betiet in? Ja, van jongs af aan al. Ja, zeker weten. Waar zing je dat aan bijvoorbeeld dan? Nou, heel veel met muziek bezig. En drum, daar was altijd aan drum en altijd met muziek. En ja, geweldig. Gewoon super. De mem van Nathan die kroept voort. Mem van Nathan, kom er eens even bij. Want dit is je moment, hè? Want die zwannen van hem, die hebben je dat allemaal mooi op prem staan. Nou, inderdaad. En daar ben ik ook super trots op. Ja. En dat mag als moeder, hè? Want het ziet in jouw zoon Nathan, ik al betiet. Heel vroeg al. Heel vroeg, toen hij 7 was, toen drumde hij al volop.
En heel vaak met de knopjes, met de muziek en de lampen. Dus dat heeft er altijd al in gezeten. Ja, en een beetje zuidelijk temperament. Dus dat swingt altijd, hè. En wat je nou doet, je maakt jong van bier zwaar hier. Ja, ik sta achter de tap. Dus en ik doe de kraan open en ik hoop dat er eerst voorlopig niet weer dicht komt. Je bent aardig wat bij hem. Ja. En jou weet het al liters? Nou, liters weet ik niet, maar genoeg fussen. Dus gisteren hebben we al een voorproefje gehad, dus dat ging al super. Dat moet vandaag en dan een keer zo erg, hoop ik. Dus nou wat hoe het komt. Ik wens je een heel soort succes vannacht. Ja. En beloof fit. Ja, zeker. En volle lokken zijn niet naar hier, vooral hier. Ja, hetzelfde. Ja, zo is dat. De stemming zit er in, Diana. Nog geen meisje, maar dat komt al gekleerd, wordt er verzekeren. Nou, daar ging ik dan maar van u tegen tanken, Andries Bakker. En het laatste oren eerder verzels ik nog van de partij. En werd het dan Hinnesil? Nou, dat houden we nog even een beetje geheim. Dat vertelt er dan dadelijk wel na alle voeren. Want we binnen er ontolle voeren verzels maar die Frieske top 100. En dadelijk, de noem het zien. Die witte Jim verzels nog net. Maar dan beginnen we aan het listje wat van Jim thuis nog onbekend is. Maar dan witte je mik. Waar op noem het zien. Tot en maar in stiert. Oh, wat wordt dat al hier spannend. Wat doe je hem thuis al hier? En wat voor dag hij hem aan? Dat vind ik heel leuk om te weten. Dat moest ik nog sturen via een berichtje via de Omroep-app. Of via de mail top100@omroepfriesland.nl. Riekje Griepstra, goeiejoen, sorry. Ik ben helemaal niet in de war, maar dat midden zijn joen. Goeiejoen. Wat voor dag heeft hij aan? Ik ga een topdag aan. Wat heeft u die? Een prutte voor de televisie zitten. Ik ben even naar mijn zoon en schoondochter in Feinstenwest. Daar winnen ze wakker rond kanaal. Dat is traditie. Ja, mooi nou. Toen het weer naar huis. Want dan moet ik weer voor de foto zitten en de mooie plaatsjes hartje. Ik ga een topdag. Nou, geweldig. En de heb ik nog op de V-merk in Ljouw het West? Nee, Nee, door is me bellen over een foto die ik stuurt hier. Van Riks, mijn Beppe zei, die had op een V-merk mij geholpen. En dan had via de foto, via JMF, vreeg dat ze Beppe takken me je weg helpen. Sjugge zoon. En hoe oud is Rikst? Rikst is 9. Ach, en wat kan ze dan helpen? Hoe doet ze dat? Nee, dat wie een feest, jongen. En natuurlijk mag die net helpen in het restaurant, maar Beppe wel even. Ik zie die foto maken toen we zo'n bestek inrollen. Nou, en de bierflesjes even ophalen en de glazen. Za even hand- en standding. En toen kwam ze en toen hield ze een keurige zwarte broek aan en een witte blouse. Ach, dan is Beppe Sagrutsk, hè? Ja, dat ging me intinken. Prachtig, prachtig. Maar Beppe die zit nou ook lekker voor de televisie dus de top 100 te volgen. En ik benijd denk ik naar die top 10, hè? Ik hiet Boetus bankje op in gewoon, maar ja, waar ben ik? Ja, die is al draait nou, hè? Ja, daarom, die stiep al, en dat is mijn veste. Maar dat hindert niks. Bij hartje gewoon wat op in je steert. Ja, en hij nog een vermoeden? Nou, ik denk het Durbe wel wordt, maar je weet het net. Nee, je weet het net, hè? Nou, lekker nog even onttolenwoeren zitten blijven, dan ben je helemaal op een hichte. En ze doet bellen naar onleiding van die foto, maar mapt er maar even op. We mappen maar even op, hè? Dat doen we. Goed zo, bedankt. Oké, hetzelfde. En een zoen naar je te wensen. Ja, dank u wel. En van hetzelfde verzels. Maak je er een mooie hiervan. Dat doen we. Hoi. Doei. Riekje Griepstra, ja, prachtig. En de binnenmeesken die echt inderdaad van 1 uur tot 12 uur nachts gewoon lekker voor die televisie zitten. Om maar helemaal niet te missen van die Frieske top 100. Omroep Friesland, de Frieske top 100. Ja, en dan ben we welkom bij die laatste 10 platen. Op naar die nummer 1, waar is die ter? Nou, misschien jij je met al op de achtergrond. Dit is in elk geval de nummer 10, Rolling Home en Fries om Utens. Oh ja, het is weer, ik viel me goed. Die los als ons begrijp me goed. Mijn poest die al op een vraat. Geen plakbed ik zag van hart. Ik stier het hem, die oren zeer. Ik mag een vrienden verleren peer. De laatste dagen ben ik bang dat ik saai die verlang. Sylvie, ze dat ik een rust ben,
En met deze steen heel dicht bij mij. Friesland, oh, door rots mij. Ja, ik wil naar huis. En zo ik ooit een vreemde kudde. En die roep je net meer als van mij. Friesland, oh Friesland, lang je naar mij. O Frieske groen, thou joegst mij breer. In groene graaien de lucht van Heer. In loften wild, in marren weert. Is mijn beeld van die tijd. Ik vertel verhalen, jong van die groen. Is wij het iets mijn leven begon. Het verwondert mij, hoe wat het kind, dat ik mijzelf juist net ben. Zildies is het dat ik rust ben, en met deze steen heel dicht bij mij. Friesland, oh, door rots mij, ja, ik wil naar huis. En zo ik ooit een vreemde kudde, en ik roep veel net meer als van mij. Friesland, oh Friesland, lang je naar dij. Let me tell you that I love you, that I think about you all the time. Friesland, you're calling me, now I'm going home. And if I should become a stranger, you know it would make me more than sad. 'Cause Friesland's been everything I've ever had. Zildies is het dat ik gerust ben, en met deze steen heel dicht bij mij. Friesland, oh, door rots mij, ja, ik wil naar huis. En zo ik ooit een vreemde kudde, en ik roep je net meer als van mij. Friesland, oh Friesland, lang je naar mij. Friesland, oh Friesland, lang je naar mij. Ja, en zo staan ze dit hier gewoon in de top 10. En vrienden hier nog op plakje 12 Fries om Utens van Rolling Home. De appjes die blowen maar trostrim, dat is heerlijk om te lezen alle hier. Aart die wenst alle collega's van Gernel Hoveniers en Tuincentrum een groen 2018. Een gelukkig najaar alvast, mijn hartje erbij, de dikke tuut van de familie Alma uit Tietjerk. De beste wensen voor 2018, de familie Akkerman en Draaisma uit Lollum. Wij wensen je jimme volle lok en signen in 2018. De groetnis van Teun en Imke van Wergeer. Ik houd van die, Laura. Leefs andelen. Oh, toch net weer een houdelijk zo'n ziek, hè? Ja, wie weet wat er uit al leren kan. Marta die zei proost, morgen versoepen we de kater. Nou, zij is het. Gelukkig naar hier namens Paken, Beppe, de kinderen, kleinkinderen en de kinderen uit Gorredijk. SVNOK wenst iedereen een sportief en gezond 2018. En een mooie foto van 2 famkes. En Ilse die schreeuwt erbij, all you need is friendship. En Gea die had novel al haar tosjes. Een foto van een jonkje met 2 tosjes. Nou, ik hoop dat er nog wel wat bij komen. Uit de familie Schippenfluzen. En Kees, die zou de beste wensken aan de zadelroekers. Nou, zo komt er van alles nog binnen. Dan moest een berichtje ik nog sturen. Wat bist al ontwan? Wat dost al het laatste uren van dit hier? Er stik een bulte vuurwerk, dat is dadelijk aanstekkers is. Staan de hapjes nog op tafel of bist al helemaal vol eten? Dat stinkt, nou, het mag mij nog wel tolen worden. Maar als het me je witte litten, kun je een berichtje sturen via de app op de Omroep-app op die telefoon. Of stuur even een mailtje naar top100@omroepfriesland.nl. Ik weet nog van Vlien hier. Toen stoomde er ik even de
top 100 binnen, de Frieske top 100. Iedereen wordt bekend van Frederik de Zwetser. Doe kamer op plakje treien. Hij is nou een beetje zakken, maar nog hield hij het in die top 10 op Noemen Jochen. Pieter Wilkes is een topper, had toen heel geen gebrek. Jack Bottleneck drinkt champagne, rijdt in een dikke Cadillac. De hoenekap is al binnen, maar ik speel je verder kick. Iedereen die wordt bekend, behalve ik. Yeah! Iedereen die wordt bekend, behalve ik. Iedereen die wordt bekend, behalve ik. Jannes riep maar krijgt een praalje, in elk dorp had hij een chick. Iedereen die wordt bekend, behalve ik. Jelle B die speelt het overal, van elke faam krijgt hij een tuut. En ik mag maar betalen, op een wijze achter het ruut. Reinoud Jong die vangrail, hij had de heren gehad. Maar binnen bekendheid, dat vind ik echt wel bij wat. Iedereen die wordt bekend, behalve ik. Iedereen die wordt bekend, behalve ik. En Gerbe draait zijn eigen platen, hij had altijd skik. Iedereen die wordt bekend, behalve ik. Sipke, meisje, zuske, zetten alles op een kop. Als ik een vestjes jong, is het vaak zijn grote flop. Strawelte uit de waan, hier maar en met een grote hit. Oh, iedereen die wordt bekend, behalve ik. Yeah, iedereen die wordt bekend, behalve ik. Iedereen die wordt bekend, behalve ik. De dikke lul bent jong te veske, dat heet als ik die lik. Iedereen die wordt bekend, behalve ik. Yeah. Ik zoek naar de voorsta, krijg dus Iris Kroes. Ik kreeg al gauw bericht, jong doe maar onder de douche. Liek als siep, broek ik mascara, 2 hielen lagen dik. Iedereen die wordt bekend, behalve ik. Yeah, iedereen die wordt bekend, behalve ik. Iedereen die wordt bekend, behalve ik. Overal haar ze groepjes, door het hele land. En het enige wat ik had, dat is meer jochterhand. Oh, iedereen die maakt het, iedereen die maakt het, iedereen behalve ik. Iedereen die maakt het, iedereen die maakt het, iedereen behalve ik. Iedereen die maakt het, iedereen die maakt het, iedereen behalve ik. Iedereen die maakt het, behalve ik. Nou, die tekst die klopt het vanzelfs al lang niet meer, want het wie een hele grote hit. Iedereen werd bekend van Frederik de Zwetser. En een paar weken vanzelfs in Friesland Joert, dat er die cover die van Libben naar de Leefde van Vangrail. En die is vanzelfs ik weer rond te vinden in die Frieske top 100. We binnen daar aan het laatste oerenhast en de laatste 8 platen van de Frieske top 100. De spanning rint op, het wordt heel iets spannender. Mooie berichten krijg ik nog binnen. Lokkig naar hier, de groetnis van Amarins en Baja uit Jeensum. Sape Miedema, een mooie foto van een leef lied jonkje het stuurt. En dit jonkje mag hem zelfs uitnemen in de simmer van 2008. Nou, dat is toch leuk. Laura, bedankt mama voor de lekkere oudejaarstaart vanavond. De kus is van Amber. Dan ben je wel benieuwd wat voor taart het dan West had. Jannie Westerdiek, ik wens allen een heel gelukkig en gezond 2018. Jannie Westerdiek van Ljouwert. En knipperij De Boek uit Sumar, die wens ik het Elsenien een goed geknipt 2018. Nou, dat is hartstikke mooi. Tiegetank van je berichtjes.
Bergsma die zei ik nog, het weer geweldig in de sporthal van Jesterijn. We nemen er 2 op, Elsen in nog een goed begin en ont Takkemier december. Nou, dat is nog een heel lang fut. We moeten eerst deze jongen eens even oorlipje. Dat komt vanzelfs ik al hier wel goed. En we gaan op naar die top 8 van de Frieske top 100. We binnen er ontolen voeren en tellen together my day. Wie die laatste 8 platen binnen, dat juist in het vervolg van de Frieske top 100. Montemiddag bij Omroep Friesland op de radio. Een vliegende start. Een frisse doek in het naaier. Maar die beste weesken en die favoriete plaat. Van die familie, Borje of Frun. Montemiddag van hier hoor. Jacob Stelwagen en Arie Rovermaat. Een vliegende start. Voor bedrijfscommunicatie, datanetwerken, wifi en camerasystemen staan wij van Faber Telecom en Data ek in het naaier bij graag van jou kleer. Een noffelijk en zo'n 2018 te wensen. Ameloon, jouw beste voornemen van 2018. Vakantiepark Klein Vaarwater wees het al haar gasten een schitterend, inspirerend en dwarsem naaier. Goeie voornemens voor het naaier? Verhoring van bank misschien? Stap oor naar Regiobank in 2018. Open je rekening bij een regiobank bij jou in de buurt. Binnen jou de Wally Koeken Ekkelzijt. Dan niet naar hier, maar wel lekker onder Molkwater koeken. Alle meewerkers van Molkwater Koeken willen jou een prachtig, gelukkig, maar vooral zo'n naar hier te wensen. Molkwater Koeken, elke dag een feest. Maak nu met Gigaset elke week kans op €500 shoptegoed bij de HEMA. Kijk op gigasetpromo.com. Goedemiddag. 6 oliebollen alstublieft. Als je er 10 neemt, krijg je 2 gratis. En wat als ik er 1 miljoen koop? Als je met ruim 1 miljoen FNV-leden bent, krijg je samen veel voor elkaar. Zo krijg je bij het zorgcollectief FNV Mensis een aantrekkelijke korting op je zorgpremie en veel extra's. Bekijk jouw voordeel op fnvmensis.nl/stapover. Gigaset is onder andere verkrijgbaar bij Coolblue. Nieuw Go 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 deals bij T-Mobile. Iedere week superscherpe aanbiedingen op het snelste mobiele netwerk van Nederland. Deze week de iPhone 8 met 5 gig en unlimited bellen in Nederland en de hele EU voor maar €49 per maand. Waar wacht je nog op? Go Go Go! Caress Box Springs. Het mooiste sieraad voor je slaapkamer is heerlijk slapen. Je geeft jezelf al een Caress Box Spring cadeau vanaf €995. De Go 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 deals bij T-Mobile duren nog maar 1 dag. Nu model Wendy's Choice van Caress. Elektrisch verstelbaar voor €1995. Wierda en Partners Vermogensbeheer in Assen bedankt al haar klanten voor het vertrouwen het afgelopen jaar. En wenst iedereen een gezond en gelukkig 2018. Scootmobiel Friesland wens het jou een zoen en mobiel 2018. In onze showroom in Sint-Nick vinden jou een rom assortiment van luxe en comfortabele scootmobiel. Woonzorg Nederland wees het haar hierders in 2018 een soort wenplezier. Mijn Woonzorg Nederland, noffelijk wij in Friesland. Drukkerij van der Eems. Belutsen, Viewer, Nieuwsgierig en Drive. Ek in 2018 stier wij graag weer van jou kleer. Op deze record warme oudjesdag koe ik zo even moeten staan in de wintertrui. Krekt even in de leiden en krekt even in Rijnwetter hier in Haast. Maar ik kom wel mijn waskoging voor de afstekking van vuurwerk. Joen en vannacht een hudde wien. Maar joen en vannacht ik winstitten. In krijgt 6, in krijgt zo'n meer de preventie, in krijgt 8 in de kustgebieden. En er komen nog pittige buien. Ik zet het op mijn rietje. Joen, misschien eerst nog wel even een wat langere droogwaarperiode. Maar het waait stevig. En dan terug naar vannacht. Ik roen de inwisseling, dan binnen de buien. Buien me kon ze op tongen, me kon ze op winstitten. Soms ik even flink wat ruim. En de temperaturen liggen vannacht om bij de 6 graden heen. Nou, de wind uit het zuidwesten waai krachtig of hut in het kustenwaardgebied. Krijgt 6, misschien wel de krijgt zo'n. En meer de preventie is het een beetje rustiger. Maar die waskoging voor winstitten, die bloedt.
Dan morgen, nee is daar. Het ziet er al je beter uit. De zin komt weer eens even weer om. Een paar buien, een paar pittige buien. De temperaturen zijn om de beide 8 graden heen. En de wind die komt uit het zuiden, zuid-zuidwest. En die is matig, want vrij krachtig. Ja mensen, dan zetten we op naar het vooruitzicht. Tiesje, een droege dag zet nog steeds. Dat kan alweer maar correct. Maar in de jontijd in de nacht komt dan het regenwetter. Dan hebben we daar 8 graden. Waasje, betekent buien 8 graden. Tonsje, betekent buien 8 graden. En het waait betekent weer hut. Dus buurt het waar roeg en wierd. Nog eens een keer een waarschuwing voor het aansteken van vuurwerk. Hou rekening met windstichten en met pittige buien. En we moeten morgen maar weer even in het naïerzwaar zien. Ik leef Joert en dat eigenlijk steeds meer. Joert is mooi. Ja, dat komt steeds meer in beeld. Aan het einde van de meditatie kom je met de handen op deze wijze voor de bjast en boeken voor roer. Als het zaast eerst? Ja. Nou veel ze me niet in. Ja, ja. En dat er ook bij de voet en neiging op. Ja. Ik wil het is niet te jong. Ja? Ja. Als je een camera in huis weet dat je nooit komen. En het tocht en het is rammelig, kun je beter de camera uitbreken. Maar dat betekent dus nog net accepteren dus hoe hij, wat vooral hij in je leven hier. Nee. En dat is daarom dit forceren moest. Ja. En dan word ik scroller. Ja? Ja, nee, dan zei ze wat best worden. Ja. Nou, ik wil dan scroller worden. Van wat? Boeken. Fictie denk ik, nee. graag mooi dij naar Afrika. Doch stink ik dat net dorst mooi mij. Maar bist du bang of zit het schön? Mijn Ruud bloedt altijd op een steen. Neem mij mooi dij mooi. Neem mij mooi dij mooi. Neem mij mooi dij mooi. Mooi dij De skries heeft mooie veren en een grote mooie snavel. Hij kent zijn stijl wezen. Hij roept utto, utto. En hier wordt elke skries blij. De skries is een mooi vogel. Maar jammer, helaas wordt hij bijna uitgestorven. Maar ook zijn kinderen hier veilig in de draaien. Niet door de tractors dood te worden gereden. Zou ik hier ook heel Als ik jou zie, dan probeer ik niet als jou te vliegen. Neem mij mooi dij mooi. Neem mij mooi dij mooi. Neem mij mooi dij mooi. Mooi dij mooi. Mooi dij mooi. Mooi dij mooi.
De Grijde Ben en Wiebe Kassert met Nimmy Maidai Mai. Omroep Friesland, de Frieske top 100. En dat is de heegste nije binnenkomer in de Frieske top 100. Wiebe Kaspers, Hey. goeiejoen. Ja. Hoi. Hoi, Lokwenske. Dankjewel. Jongen, hier is dit verwachten. Wat een verrassing. Joh. Ja, hè? Nummer 8 van de top 100, dat is geweldig. Ja, dat is wel even wat. Jazeker. Want ja, die top 10 die wordt altijd geheim houden, dus dan kies nog denken, misschien stieren we er helemaal net in. Nee, ik hier zien we al even Sean van Gast ziet er al online, maar hij ziet er nog steeds niet op. Nee, dat horen we geheim voor zelfs, hè, ontonen Ja, horen. leuk man. Maar ja, dan win je hem dan op plakje 8. Hoe mooi is Bij dit de voor jou? champagne al, ja, toen bij de champagne die, ik zit hier maar de band in, dat is een champagne. Ik zit hier maar de band bij Daan, dus zitten wij hier ervan te genieten. En, Ja. Hey. En die champagne wie eigenlijk vertolen voeren, maar die hem nou al even ontkurken. Ja, precies, ja zeker. Ja. En we gaan nog niet naar huis. En ik ben op huis. Dus het is heel gezellig. Ja, prachtig om te jaren. Heb je nou bot actie viert om dit nummer op de list te krijgen zelfs? Nou, zeker de Grijde band of de squad en de band zelf heeft heel veel die en dat zo 2 maanden lang bezig met actie voeren en ik hoe op een gegeven moment ik die dan in Weensum voor badskip en als dan der research is al je borden ik van stem op neem mij maar, dus dat is te gek. Nou ja, dat het vertuten die in dus blijkbaar, hè? Ja, zeker, prachtig. Maar ja, ze doggen dat net dat ze het nummer ik net mooi vinden. Nee, precies. Nee. Dat is wel een mooi compliment dan. Ja, dat denk ik wel. Ik heb nog iemand aan de telefoon, want dat is Ewout van der Weijden. Ewout, ik goeie joen. Ja, goeie joen. Nevens mij bestow ik u te schroeven. Ja, dat is super. Want jouw les op een squal in Weensum. Ja, en Wommels. En Wommels. En ja, daar heeft die band een beetje bugelieren daarin. Litten ze dat deel die het al in mij die in, hè? Nou, pas als je dat nodig weer, ja, wij hebben het super dingen. Nou, het is natuurlijk helemaal mooi dat het nou op 18 komt. Ja, dat want... we net, we kregen van een week die lijst van 11 tot 100. En, nou, toen hebben we in de appgroep wel even behaald van, nou, je kent het net, we kunnen het niet zien. Nee. En nou, het zal we toch nog hoop houden. En nou nummer 8, nou, dat is natuurlijk top. Ja, geweldig. Prachtig mooi plakje. Maar Do heeft er ook, ik verzwaar dat al die mensen gestemd hebben. Nou, maar de BN, hè? Ja, maar de BN. Maar al die borden wie het niet krijgt door hier, daar best over verantwoordelijk voor? Nou, nee, ja, maar de BN echt weer, het is hartstikke. En PR hebben we van de vakantie nog allemaal, want sommigen vinden het stemmen best voor de regen, op de Frieske top 100. Ja. Nou, mogen we een filmpje maken, hoe dat moet. Nou, prima. Zo, dus trouwens bijna dat helemaal zelf even doen. Ja. En nou, dus ik al weer eigen initiatieven, dus dat gaat leuk. Nou, prachtig. Nou, ik dien Artis Jonkje net meer stikken dan, denk ik, Ewout. Nee, morgen zullen we het zeker een vieren, maar allebei en alles. Dus als die nou luistert, want die zit natuurlijk al hier aan de radio. Dat kind haast net hoor. Ja. Op een squale in Weensum, gaan we de dwarren neerten en een bezaaien op. Ah, Sjuggezoon, je maakt er echt even een feestje van. Ja, zeker. Nou, hartstikke leuk. Wat kunnen we dan verwachten zien? Nog wat oliebollen en wat orenlekkere hapjes? De restjes, de restjes die brengt erin en naar de squallen. En de mensen zelf nog wat horen en dan kunnen ze dat ik even meenemen. Ja, nee, maar dat komt altijd kleren, dat waren ze wel van. Nou, dat is ik zo. Nou, van harte ook wensen maar het succes van dit festje. Ja, dank u wel. En nog een hele goeie 50 minuten in 2000 Sandje. Ja, dat lachen je lekker. En de beste wensen van 2018. Ja, dank u. En Diana? Oké, hoi. Dat wie Ewout van der Weijden. Ja, wie ik ben daar nou net vergeten, Jer. En toen hing ik nog even onder de lijn. Want dat is dus mooi de band, het had hier u te zitten? Klopt, ja, wij werken hier zelf dan een mooi moment om tollen voor ik namelijk dus naar een clipbelofte. Dat is echt een spannend moment voor je. Jazeker. Ja, we hebben uw nummer Sjog het Jocht, maar Siep van de Ploeg. Ja. Dat ziet op zijn nieuwe album en daar hebben we een clip bij maken en die gaat als evening van het culturele hier 2018 die het om tollen voor die online. Aha, en waar kunnen we dat vinden? Op YouTube en als het goed is, maar ik weet de details nog net van wat het nummer ik nog straks bij je naar Tolven draait. Ergens. Ergens. Ja, nou ja, Dus, dat weet ik dan weer net. Ik ging tot onder nummer 1 en dan... ja, precies. Verder ging ik er net hoor, maar nou, leuk. Wat een spannend moment voor je, Mick.
Ja, zeker. En daarnaast, we hebben een grote fan die kiest ook waarschijnlijk wel Martien van den Oudenalder. Ja, die laat op het stuit in de jongenskans. Precies, die laat in het ziekenhuis en die wil we bij deze even de hartelijke groeten en bedskipblamasje draaien. De groetjes! Ja, dat is mooi. Dat zal hem goed doen, want hij zal grieven naar deze top 100 Shen en Lustri. Ja. Tegen tank. En Lokweeske nog een keer. Ja, dankjewel. Een mooie Jimik. Laatste 49 minuten niet tussen in 2000. En het allerbeste van 2018. En doe ik vol ook een sign naar hier en alle goeds erbij. Oké, dank u wel. Wiebe Kaspers, hoi. Tot snel. Doei. Omroep Friesland, de Frieske top 100. Ja, de kei die waait je duilen door het land. De bruid zoust hem zeer, zij hiest hem in de hand. Die blauwe heren zeggen, oh, zo bliet vooruit. Zoals u zo zeer, gist u steeds net weer uit. Het is net te beschreeuwen, wat de samen wat mooi deed. Een groot van Elsen hier en ik van mij. Dan wie het voor u krijgt als de zinnen Else dij. Sa warme vel, wat maakt dit als net weer mij. Bis nou een ster vanuit de lucht wakst over huis. De hond die stiet er nog te wachten bij hem thuis. Het is net te beschreeuwen, wat de samen wat mooi deed. Een groot van Elsen hier en ik van mij. We moeten terug maar denken als ze die om die. Was toch voor u wees, nee, dat maakt dus niet weer mij. De kop ervoor, we binden er nou uit. Denk aan de tijd weer om mijn bierke te besluit. Het is net te beschreeuwen, wat de samen wat mooi deed. Een groot van Elsen hier en ik van mij. Het is net te beschreeuwen, wat de samen wat mooi deed. Een groot van Elsen hier en ik van mij. Die foto of bericht, ik ben de Frieske top 100 op radio, televisie, internet. Zorg je dat de app van Omroep Friesland op die telefoon hast. Hij is vergees voor Android of iPhone. Start de app. Klik op appke. En stuur die foto of bericht. En voor als het wist, bist op radio. En tv. Du bleefst mij nog zo bij, dwarke uit mijn tijd. Er is een soort verdwong, maar dat bleefst zo zweet. En wat er net leek op, maar mijn jeugd verdwijnt. Er is altijd die zin, die mij aan die beent. Je zou graag waar, maar het vlug verkeer. Maar ik doe nou vaker dus, denkend aan alweer. In die zit nog bewegen en ik steen haast stil. Het maakt het niet meer uit, wat ik heen zin. Ik reis je op en down de ieder
schrijft. Ik leerde hier het reden op de slotschrift. Ik kreeg mijn eerste tut in onder een shirt. Mijn verhaal bij mijn dwarp is nog lang eruit. Ik was je vrij in veld bij de grote veld. Ik stuur weer van het Adland naar de Zielsleet. Ik schuif mijn oude hut efter het fabriek. Mijn vlot is weer een boot, het draait mijn ring. Ik reis je op en down de ierde boel. Altijd onderwijs naar je avontuur. De eerwijn wordt voorbij, maar waar ik het kom. De ei van elke reis is het paardenboom. De ei van elke reis is het paardenboom. Ik roer doorheen gebergen in hemels sneeuw. Maar zeer daar net de ter, daar mijn wensen stil. Ik bezag de grootste sterren van een vrouw. Maar vond daar net de kwam, daar ik van hou. Ik dwarm je maar waarom in Tjerken toe. En met al mijn geruis is het doen. Stap mij dan in die groen als ik Safir kom. Maar mijn allerlaatste reis, het paardenrom. Maar de ei van elke reis is het paardenrom. De ei van elke reis is het paardenrom. Van elke reis is het paardenrom. De ei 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 van elke reis is het paardenrom. Van Simmer 2000 live. En wat een groot succes wie dat. Pieter Wilkens mooi. Het paard waarom. En hij stiet stevig op dat plakje nummer 6. Vliene eerst ieder ik op dit plakje. En ze gaan op reprise hè. Dat Simmer 2000 gebeuren. Ze zullen weer opnieuw optreden in het culturele jaar 2018. Dus als het doel mist heeft, dan zoek ik zeker de moeite nemen om daar alsnog even te zien. Ja, er is ik nijs zelfs op deze audition. En er wie onder andere een bizar auto-ongeluk van de midden in Damwoudt. Een auto riet daar op het Dr. J. Botkepaad troch een vuurbult, vleeg in de brand, riet een hiem op en ramde daarbij haast een wenhoes. Een auto riet op de oprit van het hiemstier die rekkers kan scherren troch het ongeluk en ek een pad van de tuin is afbaand.
De brandwacht die had het vuur blust. Het is nog net bekend of de bestuurder van de auto ik verwonnen rekken is. En de oorzaak van het ongeluk is ik nog net helemaal duidelijk. De politie die is dat al hier nog aan het onderzoeken. En de brandwacht die moest van de juni in actie komen voor een uitslaande squorrebrand in Snits. In de squorre aan de Kempierstritten stien op dat stuit nog een aantal gasflessen. Die binnen de waai hellen en de brandwacht hier de brand vervolgens vrij rap onder controle. Het is nog net bekend hoe de brand ontstaan kon. Mogelijk in de vuurwerk in of bij de squorre te lanen kwam en daar in de brandvlijn. Er is gelukkig net in verwonnen rekken. Het is 8 minuten voor 11:12. De klok die tikt zo stadig gewoon verder in de richting van Tolenvoeren. Het was een zandje, dat is hasdien. Wat wie dit voor je verdijden? Dat mag je me nog even weten litten. Stuur een berichtje via de Omroep-app of via de mail. top100@omroepfriesland.nl. Tini van der Pol die wens ik me een succes maar het laatste uren en alle omroepers een mooi 2018 te wensen. De groeten uit Snits, Tiege Tank Tini en Dover zelfs ik. Jelle Bellen, de groeten is van Jelle Heineken en Wiebe Amstel. Nou, in elk geval 2 man met een foto erbij. Beide maar een pilske in de hand. Volgens mij is het net helemaal ingesweren over wat dan het lekkerst is. Karin Oevering die stuurt een foto met 2 slaatjes erop en daarbij een gelukkig nieuwjaar vanuit Ververt. En Gurbe die zei een goed naïeta wenske voor Elsenier van Gurbe en Wobbegje. Bertine, een gelukkig nieuwjaar, opa en oma. De kusjes van Sanne, Mike en Tigo. Maar ik nog een hele mooie foto erbij. Van 2 famkes, een famke en 2 jonkjes. En ze hebben sterkers in de hand. Dus die mag ik al een beetje vuurwerk aansteken. Rudy zei, wij wensen je elk een exceptioneel goed 2018. Rudy en Hilde Terpstra van Jennewaard. Bobo zou het net bieten en wens ik hem alle keer een zoen en lokkig 2018. De groetnis van de familie Romkes. En Bobo, dat is een prachtige green-gele vogel. Ja, ik wil even op het verkeerde voet zetten. Het is maar, ik dacht dan dat is zo een hondje. Nee, hele mooie green-gele vogel. En Henny die houdt van Jan Zonneveld. En die wenst iedereen een gelukkig en gezond nieuwjaar toe. Nou, mooi dat we dat ik even weten. Ja, prachtig. Tierentanken voor al je berichtjes. Ja, die nummer 1 die komt nou wel heel dichtbij. Maar eerst nog maar even de nummer 5. Daar ben we nou al onta. Hij stief hier nog een plakje te zingen. 5 plakken omheeg. Daar vinden we de kast. Maar de live versie van Een Nije Dai. De 100 grootste Frieske hits. Keersen terugdij. Omroep Friesland. De Frieske Top 100. Is voorbij, de zin is vrij om heen te gaan. Als we te daar, de maan is te nij om stil te staan. Het leven wie wrang, het wacht je te lang, maar het neemt een keer. Wees maar niet bang, nee, werd bang, het hoeft niet meer. De cirkel daar beginnen, dat ik niet bij die ben. Geen over van ons rennen, zonder zin. Jou met die hand, jou met die head, als du het doos maar mij. Hier is mijn hand, hier is mijn hart, jou mijn bestaan ontdij. Lang wie het kort, en zuster, als komt het daar, vindt het lucht, zien wij. In een nije dag.
die er wie, het her dat ik hier, het wie verzijn. Kom mij om bij jou, mijn zelfs in bij voen, begin op een nacht. Want de liefde had woon, tot meesken boom, maar vogelvrij. Zullen daar beginnen, dat ik niet bij die ben. Je hoeft van ons rennen, zonder zin. Jou wie die hoort, jou wie die het, als du het doos bij mij. Je is mijn hoort, je is mijn het, jou wie we steen op daar. Lang wie het kort, en zuster, als komt de dag, vindt de lucht, zien wij. En zuster, als komt het daar, vindt het lucht, zien wij. In de naaie dag. En het bloot zo populair, dit nummer, een naaie dag live. En dit hier dus, ik weer 5 plakken omheen in die Frieske Top 100. Omroep Friesland. De Frieske Top 100. Jan Utepeen, die stuurt ik nog even een berichtje. Even de groetjes aan Henk en Tini, die tot 10 aan het soepen binnen. Het beste. Dieneke Tuinbeek vanuit Appelscha. Iedereen een goed en gezond 2018 toegewenst. En Wilma, die stuurt ik een heel mooi berichtje. En we dachten, we bellen Wilma even. Wilma, goeiemiddag. Oh, de man Henk heb ik aan de telefoon. Goeiemiddag. Hey, Joen. goeie Jonne. Ik ben nog heel die in waar. Die vrouw Wilma, die had een heel mooi berichtje gestuurd. Maar dus die stel ik wel achter, denk ik, hè? Ja, klopt. Haar huis en mem ben 50 jaar trouwd. Oh, prachtig. En dat zullen je in 2018 vieren? Dat gaan we in 2018 vieren. We gaan met z'n allen een weekend naar Ameland daar. Zo, doe maar. Wat gezellig. Ja, heel gezellig. En maar hoeveel mensen zullen dat wezen dan? Dan ben we met z'n allen. Wilma heeft een broer. Ja. En 4 paken bettenzee, zeg maar. Ah, zoon. Nou, prachtig. En houdt en mem om even voor de volledigheid te wezen. Dat ben Jan en Henny van de ploeg uit Dokkum. Ja, klopt. Ja, geweldig. En dat is dus op 24 januari. Ja. Dan is de datum? Dat is dan de datum. We gaan alleen nog een week later naar Ameland daar. Omdat we konden net meer boeken op Ameland. Maar in ieder geval, wij vieren het een week later, zeg maar. Nou ja, wat in het vat zit, hè? Dat stuurt echt net. Nee, dat denk ik net. En hoe breng je hem nou deze audition terug? Nou ja, een beetje oors en oors. Wilma is aan het werk. Die werkt in het MCL. Ah. En ja, het is heel bijzonder. Want vorig jaar heb ik Wilma te huwelijk gekregen via Frieske Top 100. Oh echt? Wie neemt dat? Dat in wij. Ah, wat leuk. Ja, ik zei je, want we hier in deze joen, ik werd een huwelijks onziek. En toen zei ik, Vlien hier weer er ik in. Ja, klopt. Dat weer bij. En wij zijn 6 oktober dit jaar trouwens. Ah, wat prachtig om te jaren. Oh, dan word ik wel even weten nog hoe wie die dag. Heel, heel, heel bijzonder. Ja. Ja, heel bijzonder. Ik kon erbij beide huis achtergrond hebben. En ja, ik heb 12 famkes. En we hebben een shower
getrouwd, is altijd maar. Ja. Dus dat is hier wel heel, heel bijzonder. Ja, dat wil ik wel jou. Nou, prachtig. Wat mooi om te jaren dat het dan ik al hier uitkomen is maar. Ja, dat is ik zo. Dus ik ben zonder de jong, zo. Ja, nou, dat kan ik me intinken. Nou, en nou lekker het altijd hier uitzitten, nog een jelloeke te gaan. Krijg dan ik altijd een beetje de kriebels? Ja, best wel. Ik ben hier nog maar bij de vankers, dus dat is altijd wel heel vreemd. Ja, en hoe laat komt Wilma dan weer thuis? Tot hoe laat het ze werken? Nou ja, morgen hier, Jelvenion, denk ik. Oh, oké. Zet echt een nachtje in, is maar. Zet nog een nachtje in. Sinds om 10 uur is er voetgang. Oké, ja, dat is dan wel spietig. Maar ja, ze doet goede zaken in de MCL, denk ik. Zij is het, heel nuttig. Oké. Nou, Henk, leuk dat je even onder de telefoon komen worden. En ik wens je die of de Hoitemem van Wilma in dit geval een heel mooi huwelijksfeest daar. En Jim een heel mooi weekend op het Ameland. Is goed, hey, bedankt en doe ik een versiering jongen afdelen. Ja, dank u wel. Zoveel slagen in de groetnis van Wilma, hè? Ja, domme. Hey, hoi. Hoi. Omroep Friesland. De Frieske Top 100. Omroep Friesland. Nummer 4. Hast du die twijfels voor het bestaan, voor al wat lijdt tussen kom en gaan? Wat is het plan en hoe rent het paard? Waarom krijg die in de zin en door het meeste schaat? Vreugst ja, wat is mijn lot? Joost in die zelfs, of in een god. Maar jou het meest in den gevoel. En wit het leven zelfs jou elk zijn leven doel. Dus als het mijn tijd is, goal net lang om me. Ben net 4 voet, blijf altijd dicht bij die. Ik zit in die wezen, ik zit in die bloed, best mijn bloed. Vergeet dat neem in mij, dan komt grif alles goed. Als mij dan mist en mijn nedergast, ziekest hard vast, als net verder was, sluit dan in eigen, wees even stil. Zorg in den het en weet dat ik er wezen zal. Wees ik net triest, het is zat het jet, dat al wat leven iedere stad. Maar jou me maar, ik meen op joch. Geen enkel leven lang of kwart is om een nacht. Dus als het mijn tijd is, goal net lang om me. Ben net 4 voet, blijf altijd dicht bij die. Ik zit in die wezen, ik zit in die bloed, best mijn bloed. Vergeet dat neem in mij, dan komt grif alles goed. Dus als het mijn tijd is, goal net lang om me. Ben net 4 voet, blijf altijd dicht bij die.
zit in din bloed, dis mijn bloed. Vergeet dat neem in mij, dan kom grif alles goed. Vergeet dat neem in mij, dan kom grif alles goed. Het prachtige nummer van Gurbe Douwstra. Als het mien tiet is, waarom te vinden op plakje Fjouwer in de Frieske Top 100. Omroep Friesland. De Frieske Top 100. Andries Bakker die het van de Joen al in Drachtenwest bij een taxicentrale. Hij wie in een lege feesttent in Bakkerveen, maar daar komt het ik al hier goed. Maar wat op dit stuit wel feest is, dat is in Semar, nevens mij, Andries. Ja, dat is helemaal, Diana. Semar, achter het dorpshuis De Kamp. En dan just het hier achter mij. Het is hier heerlijk warm, heerlijk smoek. Het is al net een accordeon. En dan dat vuur achter mij. Ja, lekker behagelijk. Ja, een gigantische vuurbult. Voor de mensen die niet alleen nog naar de radio zitten te luisteren vanzelf. Want die shut dat net. Het is ongelooflijk wat voor vuurbult er is. Hij schrikt oorstutsen. En dan just het. Hij baant behoorlijk. Ja, en een van de mannen die keer mooi... de bakermat vormen van dit feest is Hilco Bronger. Hilco, kom eens even bij me staan, Sa. Ja. Daar bist je al van een liedjonkje mooi behept in dit feest. Ja. Vertel eens even. Nou ja, van jongens gewoon in komst wat bij de bult en dan groeit er wat in. En op een gegeven moment begin je zelf wat te slepen en dan gaat het steeds verder. Want het is een traditie, zomaar wat al jaren gaat. Dat gaat al heel langzaam. Ja. En we begonnen achter de sauna en nu bij weer gaan we een nieuw plakje krijgen en gaat al hier in Samon en wat. Ja, achter het dorpshuis. Ja. Je hebt samen die dan een paar dagen achter elkaar Olger houdt in. Wat je deadline? Hoe gaat het soks? Ja, in principe een nieuw beginnen we en dan beginnen de jeugd van een sectie en dan trekker die zo. Die gaan met een trekker op paard en die halen van patiënten de vrachtjes op. Wat je al je braad. Nou, Harry de Boer die helpt dus met het opdrukken. Al je mooie sponsoring. Nou, en dan krijgen we mooie bulten. Ja, je begint al maar dat vuur erin te steken. Ja. Want om tol voeren mag je in vuur en vlam staan. Dat mag er mooi omstaan. Dat is mooi voor de meesten die er komen. Want iedereen komt naar het home. En dan begin ik het hier allemaal wat mee te omsteken. Dan staat er een mooi tol voor om. En wat hij verder dan nog, dan is tol voeren. Dan komen de meesten uit het dorpje al het zien. Hoeveel meesten verwacht je Mikkeliks? Nou, voor het eerst weer daar mooi trokken. Het waren weer mooi. En toen weer ongeveer 250 man. En toen hebben we iets lege tentje. Nu hebben we een mooie rommeloods op helemaal machinaal. Weer mooi dijken voort. En we hadden een vrijwillige bijdrage. Bier is om een ochtend in principe. Ja, iedereen wil wat jam wordt, die oud wordt. Nou, ja, muziek er weer, dat wordt altijd gezellig. Ja, dat ken het missen. Hè? Misschien Herman, als het even aan de andere kant. Herman de cameraman, even Sjen letterkerst. Wat hier al te redden is. Ja, het lijkt wel een skihut, hè? Ja, de rommeloods, juist er net zo vol in me, maar het is makkelijk op te zetten, dus dat weer eens opzetten. Dat maakt direct bij wij. Fantastisch. Nou, we zullen direct even Sjen. Hilco, bedankt. Succes. Nog van tolven, want Aasten direct dan is het hier natuurlijk helemaal een viewer. Dan komen we er even weer om. En vanzelfs, elke nien zit nog te springen om Aasten oud te tellen nooit naar hier 2018. Ja, dat wordt een feest even zelfs. En dat doen wij hier in de studio. Dat doen wij mooi daar thuis. En dat doen we vanzelfs daar op locatie met Andries Bakker bij die enorme vuurbult. Ja, het ziet er prachtig uit. Een heel mooi feestje. We zijn daar onder de top 3 van de Frieske Top 100. Noemen 3, 2 en 1. Ja, de vraag bloot vanzelfs, wie stiet er op nummer 1? Wat er op nummer 3 stiet, dat heeft nou denk ik wel in de gaten. Reboelje, Marije Maria. Zoals door de stjist, Safire riecht op, Marije, ik ken die zo lang. Zoals nou mijn zucht, ik weet dat het kist, Marije, wees maar net bang. Als je mij doet zijn hier, dat God graag een been woer, Marije, dan tocht ik aan die. Ik zoek naar die eigen, die molle, die buk, Marije, het is geen fantasie. Wij batten te jaren, in zon in de zinnen, Marije, ik ken die zo lang. De faam van mijn dromen, die ik hoorde al hier, Marije, hoe vaak had ik het zijn. Zoals door de rust, blier en uitdagend, Marije is zo mooi en zo pril. Ik leerde voor dagelijks dat hij bij die kan, Marije, ik hoor het wel stil.
De beste vrouw voor een wonder, was faam al bijzonder, maar hij ook is het woon. Vrouw uit de dreven, van sappele meisken, maar hij is zo mooi en gewoon. Zon in de zinnen, maar hij kende hij salang. De vaan van mijn dreven, die ik hoorde al hier, maar hij hoe vaak heb ik het zon. Maria, Maria, wij horen van mij. Maria, Maria, Maria. De nummer 3 in de Frieske Top 100 editie 2017. Jim Hekkeersen van Marije Maria van Reboelje. Ik pak er nog even wat brugjes bij. Irene Sikkema vanuit Watten, Noffelijk en Soen 2018. Ilke, Irene en Rens. Er is een foto mooi een boord erop. Fenna, een dikke tuut voor de pakers en beppers van Fenna. Mooi een foto van een heel leef lieds popke. Maak je er wat moois van in 2018. Dat doen wij, Gerda, Anna en Geertje. Volle lokken zijn van Ties en Tjimke uit de Grenzer Pijn. En Anita die stuurt Huitemem een lokkig en zoen 2018 leefs van Anita. Nou, tierentank voor al je burjochtjes. Ja, nog 2 platen te gaan in die Frieske Top 100. Waar zit er op nummer 1? Wij weten het. Dan misschien dadelijk ik wel. Want dit is de nummer 2 van dit hier. Deze editie van de Frieske Top 100 2017. Die 2 en vogels. Kom en neem mij bij de hand. Leert het geen het zwier en dreig verstond. De zinneskind, ja die kind ik van die. Joey daar zelfs en viel daar vol vrij. Joey daar zelfs en viel daar vogelvrij. Harder intens en daar donker en zadel. Luister je dan naar wat ik daar vertel? Zocht naar het loft, de blauwe wolken, leer daar in. Volg je de vogels, dan kies ze versteen. Volg je de vogels, dan kies ze versteen. Een maatje rond te verleefde, de liefde in die. De liefde is zo krachtig, het maakt het hij vrij. Zo vrij als een vogel, de vogels om die heen. Ja, viel die als een vogel en dat wist niet alleen. Het is beter onwerkelijk en zo zwier. Interesseerde de tijd hier in een zeer. Liet het los en je omheen. De pine verdient en maakt je daar leeg. De pine verdient en maakt je daar leeg. Maakt je rond te verleefde, de liefde
lucht en zeer. De vogels vertellen us, er is wat volle weer. De vogels vertellen us, er is wat volle meer. Een maatje om te verleven, de liefde in mij. De liefde is zo krachtig, het maakt het uit vrij. Dus dan vrij als een vogel, de vogels om daarheen. Ja, veel vrij als een vogel, en nog is meer alleen. Prachtige platen hebben ze maken, die twee man. Die twee en vogels op plakje nummer 2 in de Frieske top 100. Ja, dadelijk dan maken we vanzelfs die nummer 1 bekend. Maar we zullen eerst nog eens even in Semar, wat Andries is bij een enorme vuurbulten. En dat de man misschien haast ook leer binnen om aan te tellen. Hoe is de sfeer daar, Andries? Ja, geweldig hier in Semar. Daar heeft het goed voor elkaar. En de top 100, Diana, stiet er ik voor. Want de televisie stiet hier in de hut. Zodat ik vol hier kennen waterhaasten op nummer 1 stiet. Maar de vuurbult, ja, de just het gewoon. Hij baant behoorlijk. Wij zijn wel even naar binnen gegaan. Ik al is het droeg nou. Heizenborger, daar stiet je relaxed bij. Ja. Ja, het is heel genieten hier machinaal. En nou, wie weet je dat aan, tof horen is natuurlijk. En ja. Ja, dan gaan we watchen dat we machinaal hier het hele feest beleven kunnen machinaal. Als je dit zou karakteriseren maast, hè? Wat voor voldoening jou tijd dit om naar alle jeugd van Semar hier zat te staan? Ja, het jouwt me gewoon een heerlijke voldoening. Ik ben er, ik denk dat we 2 maanden geleden bij machinaal aan tafel gegaan. Jongens, hoe gaan we dit hier doen? Nou, we gaan hier rommeloods en alles. Hebben we uiteindelijk moesten betalen. En muziekset hebben we omgeschaafd. Nou, we hebben die jarentank, daar hebben we een grote kachel van maken. En en zo hebben we dit hier weer bezorgd om van alles op voeten te zetten. Nou, een aggregaat erbij, muziek erbij. Nou, het zit er prachtig maar alles. En deze hut die giet raast met al natuurlijk nog wat nee. Riepen Procé. Dat is wat van een andere generatie, volgens mij. Hè? Ja, een beetje. Ja. Nou ja, wie doet al jaren. En het is net altijd op dit land gebeurd. Ik wil op Oorlanden. Maar ja, het mocht, daar kwam industrie, loodsen kwam daar. En toen moesten we hierheen. Dus het is, dit is een machtige locatie. Ja. En ik denk dat we hier nog heel volle jaren branden maken. En hoe is er elke keer bij? Alle jaren, ja. Ja, in principe, wie probeert dit een beetje oer te gaan naar de jongere jeugd. En die ben er ook de hele tijd voorbij. En die nemen het langzaam aan. Semar kennen we zelf als dorp onder de reek van Burgum. Hoe karakteriseert u dit dorp en de jeugd die in dit dorp wijnen? Ja, hoe mag dat op? Omdat ze dit al hier organiseren. Ja. Homogeen team? Ja, wie had altijd, wie ben echt machinaal niet in. En wie graag van hun zoon. Ja, wie doet machinaal. En wie halen hier dezelfde visie in de hollen. Wie wil machinaal gezellig op een terrein staan. Bultvuur, gezelligheid, wat muziek. Alles erop en eraan. En ik denk dat we daarom nou het enige dwar binnen die dat doet. Ja, want ze vallen binnen inderdaad meer. Hey, wie ben de enige in dit zesde deel? Ja, wat zou de gemeente ervan? Je kijkt elke keer krijg je met de vergunning toch wel redelijk makkelijk? Ja, we hebben van hier hebben gewoon de vergunning invregen bij de gemeente en heel inziend. Toen kwamen ze van de week naar je langs. Nou, ze zeiden jongens, kom nou door, je doet prachtig mooi. Nou, hoort hier dan maar het allemaal weer een keer hoe. Maar ja, het wordt wel groter vanzelf. Dus dat is logisch. En we zien gewoon machinaal eruit te komen. En we vinden gewoon prachtig om machinaal voor het dorp te doen. En dat vind ik, dat houdt me gewoon elke keer wel doen. En dat is mij alle jongens die ermee bezig is. En de jongeren die ook ik. Nou, we gaan haast zien hoe het haast een tol voeren, hoe je hem tellen kennen. Ik ga even achter die del nog heizen en misschien dat is me even volgende kerst Herman, want we zeggen hier natuurlijk de jongste deelnemer. Haast van het feest. Hoi. Mag jij wat vragen? Wat vind je hiervan, jongen, als je bij zo'n vuurwezen maakt? Mooi. Wat vind je er mooi aan? Het is wel lekker warm. Ja, heerlijk warm is het, hè? En dan moois van men, mooi samen even tot tol hoor je wezen. Geweldig. Ja. Haast ik even mooi uittellen? Nee. Dat het 2018 is. Hoe oud best al? 12 uur is. Ja. Dan gaan we aftellen. Hoe oud ben jij? 6.
Zo. Het is pedagogisch wel van boord, hoor. Ja, het is pedagogisch voor jou mooi al. Ja, toch? Ja. Nou, een nog keer nog. Goed uiteinde, goed begin. Ja, een jongen van 6 geniet je direct van het vuur. Zodat we hier alle keer doen. De jeugd van Semar zet zijn beste beentje voor. Ja, prachtig mooi om te zien. En hij stierde lekker in zijn grieze skipak. Lekker warm bij dat vuur. Het is hartstikke mooi. En dadelijk tellen we vanzelfs ik, mooi Andries, daar op locatie. En de jonge leur van Semar. We zijn er rond tafel. We hebben 99 platen draait. Meer dan 30 en een heel 1000 stem binnenkwam. Tegentank daarvoor. Een oersjoch van de top 10 van 2000. Nummer 10. Nummer 9. Iedereen die werd bekend, behalve ik. Nummer 8. Neem mij maar Dijman. Neem mij maar Dijman. Nummer 7. Het is net te beschreeuwen, wat is zomaar wat mooi hij. Een groot van Elsen hier en ik van mij. Nummer 6. Want de ei van elke reis is het paard waarom. De ei van elke reis is het paard waarom. Nummer 4. Ras komt de dijk, vindt het lucht, zien wij. Nummer 4. Dus als het mijn tijd is, goal net lang om me. Ben net 4 voet, blijf altijd dicht bij die. Nummer 3. Zoals door de rust, blier en uitdagend, maar hij is zo mooi en zo pril. Nummer 2. Sta vrij als een vogel, de vogels om de heen. Nummer 1. Tweeën merken gelijk een verhaal uit een film. Hij is stoer en loer, zij leven stil. Maar weloos afverelen de hier op door. En weet zie ik weer in God voor elkaar. Ik neem niet mij, ze zei iets in haar. Nee, dat land van mijn dromen, ik let hij in kan. En ik doof eens betjoenen, voor als de wist. Als toast stierst op de highcliffs of more in de mist. In het land het een lied klinkt uit elk huis en kroeg. Met van zongers en dichters verhuilden. Het leven vaak kalm is, de zee altijd droeg. Als de thuis best al komst ik van vier. Haar een toekomst wie maken, ze een plan bij het zo. Bij hem wil ik lipje, mijn haar wil ik al. En op St. Patrick's Day had een oude pastoor. Had een trouw in de Rijn, bij de Highcliffs of Moor. In het land het lied klinkt uit elk huis en kroeg. Van zongers en dichters verhuilden. Het leven vaak kalm is, de zee altijd droeg. Als de thuis best al komst ik van vier. Wie in deze gedij, heel hier in hem hoog.
Doe er zijt in zijn liefste, kom jou mij in hand. Wonder is wie niet mooier is doos mij grif. Als de waas mij niet giest aan de voet van de klif. Op dat paard smel en glisteren, mij de zee zat ik bij. Vond zijn voetje hard vast en een weg nam hem mij. In dat ijskoude wetten, die het dat er stond. Vaar het ei van zijn faam, wie de Highcliffs half mooi. En die verzinnen het alle Noorten verzels. Gurbe Douwstra en de Cliffs of Moher. De nummer 1 in de Frieske Top 100 2000 Gurbe Douwstra van Hertelok Weenske. Maar dit prachtige plakje werk. Ik weet het hoe vaak als niet tussen of nummer 1 stien hest. Maar verskaten keren en het is verzinnen. Omroep Friesland, de Frieske Top 100. We hebben ze alle 100 haaien. Nog 1 minuut 28 te gaan in 2000 intussen binnen de collega's hier in de studio kwamen. En de champagne die we het inskonken. Ja, kom je maar vers, mijn glas. Oh, Ronald, tiegetank. We zullen eens even bij Andries zien hoe het er in Semar is bij die vuurbult. Begint het eigenlijk al de spanning wat op te rinnen, Andries? Ja, zeker, Diana. Dat is juist het, hè. Ze staan al hier achter me, de meesten van Semar, de jeugd van Semar. Kleer om oud te tellen naast 2018. Het vuur heerlijk erachter. Dus ze zullen het wel aardig warm krijgen. Maar wij zijn er helemaal klaar voor, Diana. Voor het nij hier, wat hopelijk weer een heel soort mooie kansen houdt. Ja, hoeveel mensen staan er wel net? Er is een hele buts mensen erachter die. Nou ja, ik heb eventjes mijn oerredingskracht broekt. Nou, ik denk wel dat er zo'n 24, 30 man hier staan. Er staan nog een peer in het tinten hierachter. Maar de meesten die binnen al klaar om direct uit te tellen. Pilsje erbij, wat orendrankjes erbij. Ja, dus ja, dat moet helemaal lukken direct. En we zitten al in de laatste minuut volgens mij, Diana. Hè? Oh jongen, nog 20 seconden om correct te wezen hier in de studio. Nog 20 seconden, hè? Ja, daar was die kurk wel heel graag. Oh, Helly, hè? Ja, Jeroen die stiet je bij een fles champagne en die wil hem heel graag om kurk het zien. Ja. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, we tellen het erop beginnen. 1. Van heel Friesland, uit Semar. Gelukkig naar hier, ik van Jimmy in de studio. Ja, van de lokage, van Eltje niet in thuis. Van Jimmy hier in de studio, bij Jimmy champagne. De beste mensen. Champagne. Ja. De beste mensen, de eerste trein tuten hek al te pakken. Jazeker. Ja, beste mensen. Bedankt. Kom er hier even bij, wat een gezelligheid. Mensen thuis. Wat leuk. Ja, kom hier. Tuutje. De beste weeskanaal hier. Ja, hier thuis ik zelfs. Het is een altijd een heel bijzonder moment. Zo'n 2018. We zorgen de beelden van u zomaar. Alle mensen die elkaar om de nekken vleenen. We beginnen weer met een skinnerlijn. Martine, lieve schat, kom hier. Top 10. Ja, we hebben deze show de laatste 3 uur together maken, Martine en ik. En ja, het weer prachtig om te zien in elk geval. En te dwan. Ja, dit wie hem, de Frieske Top 100 2000. Ja, kom er ik al hier gewoon even bij. We tutsen gewoon terug hier live op radio en televisie. Ronald, beste mensen. Volle lok en shine in het nij hier. Ariane. Nog een soort collega's hier ik nog, hè? Ja, kom maar. Heerlijk. Volle lokken zijn. Soms ook even met de organisatie. Soms, ja, geweldig. Nou, Andries derde blokkage, dat giet ik hartstikke best hier. Wij ronden af, want dit weer de Frieske Top 100 2000. Dank voor al Jim stem. Bedankt voor alle foto's, voor alle berichtjes die we jou kregen. Hè. En bedankt vooral ik voor het luisteren. Bloed er vooral ik bij. Ja, en deze plaat die jij er zelfs bij.
Daar leren we het nee hier maar in. Dit jaar 2018. Blijf vooral ik luisteren naar de programma's van Omroep Friesland. We maken ze maar een heel soort willen, alle hier voor die. En maak je er een heel mooi hier van. Bedankt. Ik zoek het licht, ik zoek het licht. Ik zoek het licht, ik zoek het licht. Die dromen over de toekomst, ben als vogels op een vlucht. Ze gaan voorbij de eigen en vinden nog geen rest. Niet is dan verkeerd, man, je meest gehoord uit zin. De vrouw laat voor die iepen, stem maar op erin en begin. Goed, net heel, maar goed, raas het uit jouw lood. Nee, jij dient dromen, hij kent die eigen wijn verder in. Steen in het lucht, want ik geloof in dat. Ik zoek het jacht, ik zoek het wijn. Ik geloof in dat. Ik zoek het jacht, ik zoek het Ik zeg een hele goede avond, Luxor Live Arnhem! Bij prachtige mooie klanken. Hartelijk welkom hier in deze prachtige mooie zaal. Zo aan het einde van het jaar. Een terugblik, een muzikale terugblik met Nederlandse artiesten, Nederlandse muziek van eigen bodem. En wat zijn we er trots op deze stad, de hoofdstad van Gelderland. Hartelijk welkom ook alle kijkers thuis. Waar u ook bent, welke provincie ook. We zijn er apen trots op dat we dit programma ook bij u op de buis kunnen tentoonspreiden. Hij is groot geworden in de regio, in Friesland. En ik moet je heel eerlijk zeggen, daar is hij wat Jannes in Drenthe was. En heel veel mensen zijn de regio begonnen. Hij heeft afgelopen jaar 2 hits gehad. Geef me een geweldig applaus. En met trots zeg ik, hier is Lietse Hidde! Emiel, dankjewel jongens. Voor jou dan weer! Woorden moeilijk vinden, maar jij kent me en weet hoe ik ben. En ik hoef er ook geen doekjes om te winden, maar dit gevoel heb ik nog nooit gekend. Ik heb mijn geluk bij jou gevonden,
Laat dit alsjeblieft voor eeuwen zijn. Alle sterren aan de hemel stralen niet zo mooi als jij. En ik kijk jou in je ogen, het niet verraden, liefde wat jij voelt voor mij. 1000 dromen in 1000 nachten ben jij steeds heel dicht bij mij. Als het zonnetje op aarde straal jij liefde uit naar mij. Weet je van links terug te gaan? Hey, hey, hey. Ja, la, la, la. En dan jullie? Ja, la, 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 ja, ja, mooi hoor. Maar één keer te veel, hè? Ik deelde mijn leven met mijn vrienden, maar dat kwam door de leegte in mijn hart. En ik wilde mij nog niet aan iemand binden. Toen ik jou zag, dat voelde zo apart. En ik wilde ook met vrij